IFKS TV wordt mij mogelijk maken door hoofdsponsor Dauma Staal en Fischer Edelstaal en door ondersteunende partners en sponsoren. Een superjacht dat de wereld rondvaart begint niet op zee, maar hier in het hart van Friesland bij Talsma Shipyards bouwen we de basis met staal, toewijding en vakmanschap. Van luxe op de Middellandse Zee tot werkschepen die waken over ons water. Achter ieder schip staan mensen met Friese nuchterheid en een hart voor het vak. Talsma Shipyards. We are shipbuilders. Grutsk. Wij zijn trots op ieder project. En het gaat ons niet alleen maar om het eindresultaat, maar ook de weg ernaartoe. Immers, om een droom tot leven te laten komen, moet je het zelf aanpakken. Op je eigen manier. Bij Kooi wachten we niet af. We willen de kartrekker zijn, ook in duurzaamheid. Want beveiligen is meer dan opletten. Het is verantwoordelijkheid nemen voor mensen, voor morgen. Het Kooistadion deed het voor. En voor iedereen die volgt, is de lat hoger gelegd. Kooi. Rest assured for a secure and sustainable future. Als je je bijl nooit slijpt, word je een oude man met een botte bijl. Als het te laat is, slijpt iemand hem voor je. Dan ontdek je hoeveel sneller het al die tijd had gekund. En dan wil je de verloren jaren inhalen. Wees geen botte bijl. Slijp je digitale gereedschap. Studio1.nl. Maatje die kleer voor het grootste zielevenement van het jaar. Van 1 tot en met 8 augustus brengen wij het Scootse ziel dichtbij. 64 scootjes, 4 klassen, in 6 verschillende plakken, 28 wedstrijden. Maatje het mooi, van de kant, het wetter of weerstek best. Feel de street, de passie en de emotie. Dit is de IFKS. Geef voor alle info naar ifks.frl en onze social media. Bouwen! Ja, dat. Bouwen. Wij bouwen. Zo bouwen wij woningen, kantoren, bruggen, fabrieken en scholen. We onderhouden en verbouwen. We restaureren en renoveren. En dat allemaal op een duurzame manier. Kortom, we geven letterlijk onderdak aan alle facetten van de bouw. Wij zijn Friso Bouwgroep. Plannen om buiten in te richten? Kom naar Hego Buiten, de buiteninrichters. De mooiste materialen, het beste advies en de juiste vakman. Hego Buiten, de buiteninrichters in Hommets. Wij maken buiten mooi. Persoonlijk contact staat bij ons voorop. Vrijblijvende offerten laten maken of zelf inspiratie opdoen in onze showroom. Alles op het gebied van kunststof onder één dak. Alles wordt vakkundig geplaatst door echte vakmensen. Dakkapellen, kantoorramen, boeidelen, ramen en kozijnen, dorpels, prachtige deuren en goed deurbeslag. Vensterbanken, schuifbuien, kortom, deze toppers leveren duurzame kunststof voor jou. IDEMA, duurzaamheid uit Roerij. www.idema.nl.
IFKS TV wordt mooi mogelijk maken door hoofdsponsor Dauma Staal en Fischer Edelstaal en door ondersteunende partners en sponsoren. Geen fjouwer, maar liefst 6 wedstrijden duurt, naar alle gedachten. Welkom en goeiemorgen, dit is die fjouwer van de IFKS 2026 bij Sleert. En naast mij zitten Sjoerd en Mart weer. Goeiemorgen. Goeiemorgen. Dit is een dag met een soort wedstrijden. We beginnen dadelijk gewoon met de C. Maar de C en de B die zullen je het ook haar een inhaalwedstrijd van hielpen zielen. Hoe ziet dat eruit, Mart? Ja, naar alle verwachting, als het ware, zal wat bloed, dan zal de B en de C nog een keer gaan starten. Dat zal dan nooit de A-klasse worden. Dus op het einde van de dag, ik denk dat de A-klasse die start om Jelve 3 en die zal goed fjouwer roeren Jelve 4 kleerbezen. En dan gaan we nog een keer terug met eerst de B en dan de C. En er bestaat zelfs ook nog een kans dat ze tegelijk starten en dan gaan we maar de inner en de outer loop. Ah, dus in de autoloop dan gaan ze tegelijk zielen ze dan, vlak achter elkaar eigenlijk. Hoe ziet dat er verder uit in die baan? Dat laat ik even horen aan Sjoerd. Nou, als dat het geval is, dan zal de eerste groep, de eerste start, die zal het kruisweg naar de bovenboei varen. En dan een hele wien naar een orenbaan als het ware varen. Waar zij dan op en del gaan, als het ware. Ah, dus 12 keer op een del eigenlijk. Maar naast elkaar. Maar naast elkaar. Ja. Nou, ben benieuwd wat dat wordt. Dat zal dan dus de Grutte A worden. Die zullen dan hun wedstrijden inhalen. Maar eerst de C. Juster, toen wien je hem helemaal de waaksdom. Dat moet het worden. Maar wat waard het? En dan is we hoe volle verstaan dat wij ervan hebben. Ja. Nee, ja, op zich, ze wien 12e ook bij de eerste boei. En 6e bij de tweede bovenboei. En daarna hebben ze toch weer een beetje achteruit zakken. Maar ze kwamen net heel lekker uit die start wel, Juster. Dus ja, had je dan een 12e bij de eerste boei binnen. Ja, dan de dagwinning is dan wel heel vierveld. Ja, dat krijgen we weer een nieuwe favoriet van Jim. Maar dat het ik alles te krijgen mooit waar nevens mij welke je hem kiezen. Dus ik ben wel benieuwd, maar toen heeft wij contact gehad met waarman Jan Jonkman. Ja, klopt. Wat zei hij over het waar, Joet? Nou, we zullen van de morgen een 2 hebben. Misschien liet ze iets er naar treien. Hij hiet zelfs ook fjouwer. Nou, dat zien we nou nog net helemaal. En dan letter op midje, dan gaat er naar een treieta. En hij zei zelfs dat op het einde van de midje, dan gaan er wat tongenbuien en oegreen zinnen. Ja, en dan hebben we hier wel hele dikke wien verwacht, maar echt wel dikke wienpoesters. Dus ja. Geen buien, maar wel nog wien uit die buien wij. Ja, wel de wien daaruit. Ja. Dus dan is het wel zaak dat ze op tijd starten. Want mochten ze, we kregen juist dan een brief van de IFKS en ze mogen dan vanmiddag tot Zandhoeren of tot van de Jonne Zandhoeren maar ze starten. Nou ja, als dat gebeurt en dan komen die wienpoesters eruit, dus dan wordt het nog dreig. Ja, dus dan wachten ze maar zoals ik kiezen welke baan het wordt misschien. Dat zal ze dan ik doen, maar dat hebben we vanmorgen nog net, dus we hebben nou een mooie 2. Ja. We hebben wat michtjes meegenomen. Ik dacht al van de Isomar, maar de binnenwoorden. Ja. Die ging ik hopelijk weer voort, maar die wien. Ja, als het een beetje meer begint te waaien, dan ben die gauw vet. Ja, want dan is het weer een kriebelboel. Die zult het verst nou in beeld. De C-klasse, wat is je favoriet, Joet? Nou ja, dan geven we denk ik, als we dan even we hebben om op de wedstrijd van Starem. Ja, en dan denk ik dat de Vrije Vogel weer een grote kans maakt. Heus Nieuwenhuis. Heus Nieuwenhuis. Daar wie trouwens onze favoriet van Juster de Waaksdom, wie daar ik goed. 2 skippen die we de hele tijd goed bij de start zeggen, dat is de Top en Twel, de 2 gebroeders. Die dacht ik heel goed. Ja, en Juster denk ik de Dageraad. Die start als jochende en finisht als tweede. Dus die heeft een hele mooie wedstrijd. Een mooie wedstrijd zielt. Maar ik denk als we dan een favoriet maaien benemen, dan denk ik wel weer de Vrije Vogel. De Vrije Vogel, die is het favoriet. Ja, Sjoerd, de wedstrijd die zal dadelijk beginnen. Ze zullen binnen al aan het inzien. Wat voor waar? Ja, nog vrij licht. Wat is het tuigage, Joet, denkst?
Ja, nou ja, het moeilijke is als de voorspelling wat uitkomt en er komt meer wien, ja, dan moet gedurende de dag dat in een wedstrijd gebeurt, dat ze schakelen moeten. Iedereen zal nou op licht weerstand zich voorbereiden. Dus waarschijnlijk er ligt weer fokken voor en het tuur mooi bol ongestropt. Maar ja, als er razen wat meer komt dan en tijdens de wedstrijden binnen mogelijkheden beperkt om te schakelen. Maar op zich is dat altijd wel leuk om te zien, hè? Want dan degenen die dat het beste durven, die komen vaak als best uit de strijden. Ja. De baan die we dadelijk krijgen, is daar al iets van duidelijk. We luizen hier echt vlak bij het finishskip. Ja, maar het startskip had vanzelfs de vlaggen erin over de baan die we dadelijk krijgen. Maar heeft u vermoeden? Nou, ik denk een draaihoek als ik dit zou zeggen, maar hij is ook nog wat redelijk, hij is nog redelijk om draaien. Dus het zou me niks verbazen dat de bovenboei aan en ik nog op een opplak komt. Ik krijg in mijn eerke op een del bakboord. Oh, sure. Goeie baan voor nou? Zeker, daar ben ik gek op. Ja, bakboord ik, ronde, is ik fijn... Ja, op zich jouwt dat vaak wel een beetje meer spektakel als stuurbotom. Omdat stuurbotom kan stuurbootskippen wat makkelijker uitwijken. Ja, en hier wat moeilijker, omdat je dan hoe de boei in de zielen. Ja. Zeg maar. Ik ben op een sletten maar. Nou, Leo, ik dat hier ik nog wel eens wat omdippers zitten kennen. De pijler, maar ik ontwerk. Ja, op zich het gebied waar we nou zielen valt op zich nog mooi. Hè. Het is wel een beetje minder jip als de Vluurse. Maar er stiet hier overal wel een 1,80 meter wetter. Ja. Had dat ik nog invloed op het skip? Ja, zeker. Nou is het maar wat lichter waar is dat wat minder. Maar een skip zoert zich als het ware vers naar de bodem. En op onjipper wetter, hoe onjipper, hoe minder wetter als er onder het skip zit, hoe harder dat er hem naar de bodem tassoert. En dat het ook weer invloed op die snelheid vanzelfs. Ja. Nou, dus daar wil ik alle jaar weer rekening mee houden. De zweden die weer op maat maken voor de jiptes, terug de pijler. En er is nog een licht waar nou eerst. Maar dat kan in de rin van de dag dus meer worden. De C-klasse die start dadelijk om kwartier union hier op een Slettemermar. En het commentaar komt van Sjoerd Hofland en Mart Huisman. Ik wens je een heel soort, willen eigenlijk. Geniet ervan en een hele mooie dag. IFKS TV wordt mij mogelijk maken door hoofdsponsor Dauma Staal en Visser Edelstaal en door ondersteunende partners en sponsoren. Goedemorgen alweer vanuit de Slettemermar. Ik ben het Mart en Sjoerd vanuit het commentaar ook. En wij nemen hem deze morgen met mij in de eerste wedstrijd van de C-klasse, Sjoerd. Ja, want zoals het nou besletten is, komen er waarschijnlijk 2 wedstrijden van de C-klasse. We starten nou eerst om kwartier joggenen en dan van de middag zo snel mogelijk naar de A-klasse begint eerst de B en daarna volgt de C. We zullen deze eerste wedstrijd in ieder geval een op- en delbaan krijgen. Zat het nou liek het. Dus we gaan bakbord om de bovenboei, om de spreader, naar beneden en dan Troddegate. Het is nog wel wat onwis of dit echt de baan wordt. Dat weten we zo zeker. Want de Winnie vond nog wel een beetje skift deze morgen. Hij zou uiteindelijk naar een zuidelijke richting gaan. Nou ja, dan
Dan giet de wie nog een beetje meer naar het dwarre balk daar. Zie je hier op het kaartje. Dus dan moet de baan nog wat om. Ja, en hier hebben we inderdaad hier hebben we de baan in beeld. Maar als we even op het startskip sjuggen, dan hebben we daar een boei met nummer 2. En dan hebben we net de op- en delbaan, maar de Olympische baan. Ja, de Treienhoek is dat inderdaad. En daar hebben we de rode vlaggen bij, dus dan geven we bakbord om. Ja, hier hebben we het in beeld. Hier zien we inderdaad de witte boeihingen met nummer 2 erop. En dat beschut de Olympische baan. En daarnaast hing het de rode vlaggen. Dus dan geven wij bakbord om. Ja, en we hebben eigenlijk gehoopt hier op een deelbaan witte de Treienhoek. Er zit gelukkig wel een mooie lengte in. Hè. Ik ben altijd wel fan van... hier zien we de baan die we uit Zielen gaan bij de C-klasse. Ja, hier zie je mooi. Dan geven we eerst van 1 naar 2 naar 3. En dan geven we naar boei 1 en dan geven we terug naar baan 3. Of naar boei 3. Dus dat beschut een Treienhoek mooi een lus. Ja, en dan is dat in principe oneindig totdat we haast een uur zielt hebben, zeg maar. En dan zal bij boei 1 de finish erin komen. Ja, we zijn nu een 3 minuten voor het zien. Omstandigheden binnen Zuid-West vrij licht. Wien het nog een beetje bouwen, zult dat ook dwang gedurende de dag. We zitten 12 minuten voor de start nog. Dus ik heb hem weer nou mooi betierd op het wetter van de morgen om even in te zielen en alles te plak te zetten. Hier in beeld de Vrije Vogel, onze klassementsleider. Ja, en daar achter links in beeld de Iertswel en daar nou achter komt de 2 gebroeders. Die staan knap 2e en 3e in het klassement. En dan hebben we hier de Gerrit Iensen. Ja, we shirtje Rick. We kennen mooi bij aan de Fokkix daar hingen de lichtwaarblokjes erin. Paulus, laten wij toch camera wisselen. Dat beschut dat er wat iets lichtere blokken in hingen. Normaal hingen er volle zwiddere, gruttere blokken in. En nou, maar die lichtwaarblokken, daar kan de Fok iets makkelijker in zijn vorm waaien. Dan hing het net die hele zwiere blokken. En ik een volle dikkere scoort zit erin. Dus die hing je er dan net aan. Je krijgt even wat meer gevoel, hè? Ja, dat is voor de fokkenist een stuk prettiger. En je kan onder de wedstrijd vrij makkelijk weer omschakelen. Je mocht er wie wel wat meer aanhellen, dan kan je wel vrij gemakkelijk weer de gruttere blokken erin zetten. Dat is maar dit waar, denk ik, een beetje het credo, hè? Bezig bloeien, maar die skip optimaal bloeien trimmen. Wisselende omstandigheden, verschillen van druk vooral. Hè? Momenten waarin minder wien stiet, momenten van meer wien. Ja, en dan is het zaak om die concentratie te behouden en daarin bezig te bloeien. Dus onder in beeld zeggen dat het 10 minuten tot de start is. En we zien hier de vlaggen van de IFKS we hier omheen gaan. Dus dat beschut dat we nog 10 minuten hebben om te start. Ja, de baan zal nog wel een beetje verlengd worden, denk ik. Wien giet al een beetje meer richting het zuiden. Ja, dat wie ik de voorzissing van de waarman. Ja, hij is gewoon 10 uur haast zuidwijzel ook. Dan moeten we nog een beetje om. Als het goed is, dan zal het geen vertraging opsmieten voor uw startprocedure. En mocht het zo wezen dat een krijgt voor of na de start in het eerste cruiserak, als dan die grote draaiing naar rugstart komt. Ja, en een wedstrijd wordt dusdanig oneerlijk, om het zo maar even te zeggen, dat net iedereen een goede kans heeft om een eerlijke wedstrijd te varen, dan zou een wedstrijdleiding direct nog voor kiezen kunnen om de wedstrijd dan weer uit te brekken en opnieuw te starten. Ja, want ze kiezen nou, wils we hier even zeggen naar de meest recente winnaars hier in de C-klasse hier op Sleert.
Hier hebben we in 2024 de Engelsman met Arne Heerskop. In 2024 de Skekel met Jelle Los. En in 2023 de Utenthuis van Luc Elzinga. En dan hier we het nou even hoe dat wie nog wat draait. Nou heeft het ervoor gekozen om de Olympische baan erin te gooien. Kun je die makkelijker verslepen dan bijvoorbeeld de op- en delbaan? Ja, naar mijn idee net. Het enige is... het is misschien een beetje makkelijker, want er is bijvoorbeeld een onderboei en een bovenboei. Dat is binnen enkele boeien. Dus je hoeft er maar één rubberboot hinder te sturen om die boei te verliezen. In dat opzicht is het wel wat makkelijker. Aan de andere kant, als je een rubberboot bovenin de baan hebt en niet beneden in de baan bij een op- en del. Ja, en dan moest die boeien even 100 meter verslepen. Dat krijgt ook wel die in voordat die skippen er weer binnen, zeg maar. Misschien is het ook wel leuk om, we zijn 3 dagen onderwijs nou, om eens even te zien hoe dat in het klassement zich ontwikkelt. De kopgroep begint zich al wat te vormen. Ja, ik heb het mooi zien in het klassement. We zien op nummer 1 de Vrije Vogel. We hebben natuurlijk nog maar 2 wedstrijden aan. Die stiet aan kop met 3 punt Jochen. Daarachter hebben we de 2 gebroeders met 8 punten. 2 keer vierde. De Iertswel op het derde plakje met 8,9 Jochen. Daarachter de Waaksdom met Jochen punten. Dan zien we daar de Sinnekening met 11 punten. Op 6 de Dageraad. Juist de knap van Jochen de 2 met 12 punten. Daarachter hebben we de Lonneke. Zien we ik met 12 punten. En dan de 3 Haringen. Die juist misschien wel een beetje chinvol. Nog een knap 2e plak op staren. Dan hebben we op nummer Jochen hebben we de Alen. Maar 17 punten. De Legenwouden op 10. Dan op 11 de Eenvoud. Op 12 de Tijefte. 13 de Breibek. 14 de Singelier. En op 15 de Gerrit Iense. En dan zeggen we daar krijg in het klassement ik nog bij de Singelier. Die het op Starem die extra punten kregen. Want daar hebben we net alles in waarde bij de technische commissie. Ja, dat hebben eigenlijk elke wedstrijd na de finish weer uit elke klasse 2 skippen willekeurig gecontroleerd door de technische commissie. Of ze voldoen aan de regeljouwing die er vooropgesteld is. En dat gaat van de zaken die te krijgen hebben met veiligheid. Zoals zwemvesten en verbandtrommels en dat soort zaken. Ja, tot aan het formaat van de protestvlaggen en het materiaal van de tugage, et cetera. Hier zien we de man met het geweer alvast klaarstaan. Van Jonas zitten we hier het kanon houden. Ja, de winnaar maar had die traditiegetrouw het kanon versleerd houden zitten. En dan denk ik dat dat alleen nog voor de Maaswedstrijd geldt. Nou, zien we hier een boord trouwens, dat ze hier al de machten stond remje binnen. We zien aan beide kanten meestal op het zwart staan. En dat is denk ik, de camera hebben hier het boord bij de 3 Haringen. Die zien we hier links in beeld. Ja, die proberen alvast hun positie daar te bemachtigen. Ja, want we zien ook dat die wien net helemaal fut is, maar het is echt heel minimaal. Die zullen dan bovenin de line starten willen. En omdat er haast geen wien meer is, ze zei van we gooien de handrem erop en we parkeren hem hier. Ja, dat is nog wel een lang eind, hè? Om nou, we zitten nog op 4 een hele minuut en hij lijkt aardig dicht bij het startskip. Ja, die krijg je natuurlijk wel goed, de zwitten onder groen. We zien aan beide kanten buiten het skip 2 jongens op die zwitten staan om de druk op te houden. Zodat ze stieven op de boeim zitten. En toch zien we nog steeds onder het beeld dat het skip net helemaal stil uit. Hier zien we dat ook. Hij bloedt vooruit gaan. En ook bij de Singelier zien we al dat ze maar de voeten op het zwart zitten. Ik kan misschien de turen ik nog ietsje meer losgooien. Ja, of nog wat minder gang te krijgen. Een stokje in de fok. En dan druk ze hem als het ware aan de andere kant uit.
Ja, en dan drukst hem Safir uit dat de drukker wat makkelijker weer uitgaat. Precies. Die jipte er wat uit. Dus hier sjuggen naar de tijefte. Die laat je nog op stuurboord. Die gaat je er nog bovendel. Dus die, als hij straks de draai in moet zetten, dan zal die al aardig dicht op de line liggen. Ja, en het is de tijefte die er net heel geweldig zit, denk ik. Want die zal boven het stadskip delmutten. Die met de rondte Jan. Dat zie je wel. Dat zie je weer, Rick. En dan moet zo'n, dat gaan ze denk ik om het stadskip heen en dan grijpen. Maar met nog 2 hele minuut op de klok is dat krap zat. Ja, dan zie je hier in beeld hoe stadig dat alles gaat. Ziet net volle wind. Ja, als je daarvoor rugs in beeld op het werd er wel wat rimpeltjes komen. Dat ik een beetje donkerder in de loft. Dat kan betekenen dat er toch haast weer een windje komt. Ja, hier hebben we een mooi beeld van de volledige startlijn. En dan zien we daar bij het startskip de Sinnekening. De 2 wedstrijden hiervoor mooi onderin, maar nou zie ik er zijn plakje bovenin. Ja, ik ben wel weer de vrij vroeg de 2 gebroeders en de 2 gebroeders. En de dageraad die machine 3 voor de onderkant van de linie kiezen. Er liggen nou nog alle 3 op stuurboord. De dageraad die komt nou omheen. Ja, dan kan ik net helemaal goed zien wie dat is. Maar dan, nou ja, de skippen die nou echt rugsboven in beeld liggen, die zitten wel een heel eind van de linie nou. En die, ik denk net dat hij het oprijdt om die het bij de start te wijzen. Als je we de draai inzetten worden door de dageraad. Dat dan ik al vrij dicht op de lijn. Ja, dus dan is het hopen voor hun dat ze wat romte onder hun hebben. Tussen hun en die vrije vogel, dat ze daar maar de kop naar beneden kunnen gooien. Ja, want over een 20 seconden dan krijgen we het in je minuutschot en dan moeten ze onder de lijn wijzen. Als je nou ik dat de vrije vogel draait en ik de 2 gebroeders draait. Ja, die hebben nou nog een minuut en als je de vrije vogel haast in de wien lezen. Maar volgens mij kan het nou beter uitsturen en in gang maatje. Dan hebben we hier het minuutschot aan en ze liggen wat voor op de rest de dageraad. Dus dan, wij kunnen dat vanuit deze positie net helemaal goed zien. Ja. Maar het liep het wel wat als ze 2 dan... gebroeders die... En nou, hier hebben we 2 toeters. En dan uitstel. krijgen we de uitstelvlagen erin. Ja, dus dan zult er toch een wiendraaiing omkomen in die nijwien die komt. En dan gaan we het aas en denk ik nog eens een keer proberen. Ja, dan zal ze nou waarschijnlijk de startlijn gaan verliezen, de baan er iets oorzien. Ja, en dan is het wachten op een nieuwe start. Dus we hier even aan beeld aan boord binnen van de 3 haringen. Het scootje uit Enkhuizen. Van Thomas de Boer. Nou hebben we de uitstel erin. Ze zal alles verliezen. Want normaal heb ik wel eens een valse start. En dan zet je vaak je slag nog even terug. Om toch even te zien waar je uitkomt. En dat heeft nou net heel volle zin. Dus wat je nou probeert is denk ik om zo dicht mogelijk bij het startskip te blijven. Nou ja, dat is inderdaad zaak. Omdat je nou net de 4 bewaard te zielen. Wat bij deze minimale wien dan heb je werken nog om bij die lijn te komen. Dus Blue vooral in de buurt. Het is natuurlijk wel zo dat zolang
zolang als we net in de straatprocedure zitten, skippen die een motor, die motor broeken maaien. Alleen als gauw als we in de procedure zitten, normaal sprutsen is dat bij de 4 minuten dat officieel de wedstrijd begint. Ja, dan mag die motor natuurlijk net meer broeken. Dan zat het gewoon maar de tugage alleen nog wel met. Dat is nog best vrij kwad op de start. Maar een echt scootje die heeft natuurlijk geen motor, Matt. Nee, een echt scootje heeft geen motor. Nee, die doet het op de tugage. Ja. Dus je weer de lege waden. Dan, en als we nou zien hoe het startskip luidt ten opzichte van die bovenste startboei, dan lijkt het alsof de wind toch weer waarom is naar links in plaats van naar rechts. dus we hier even een pottenkijker hebben. Een Lemster met binding met het Dwarp Grauw en het Jereveen. Ja. En nou heb ik vanmorgen wat je hebt, maar dat bewaren we even voor later deze week. Je ziet ook die vlaar op het startskip dat hij toch weer een beetje naar links giet die wien. Ja, en dan is het dreig voor het wedstrijdcomité om die skiftende wiener een goede baan in te lezen. Ja, ook giet die wien nou tijdelijk even naar links, is het toch best lastig om dan een keuze te maken. Om te starten of net, omdat de voorspelling is dat die letter toch weer naar rug staat giet. Ja, zouden ze er dan beter aan doen om er misschien een orenbaan in te gooien? Ja, of even te wachten. Tot die wien echt zich stabiel in het zuiden het nestelt. Maar ja, dan is de vraag hoe lang ben je bereid om erop te wachten? Want we hebben een vol programma, Joert. We hebben een strak schema. Is uw man in de hegerwerker? Ja, en daar hebben we toch een beetje respect voor, want die jongen die stiet er de hele dag. De hele dag op eenzame hoogte. En komt er dan wel eens naar beneden om even naar de wc te gaan? Of? Als het nut, dan ken dat. Oké. Ja, want voor u is het vrij makkelijk. Hè? Wij durven even een uur een keunsje en dan gaan wij weer verder. Maar uw camerameesken en meesken in de regie en van het geluid en van het mediateam en et cetera. Iedereen is je de hele dag in en weer. En op zijn dag is juist als alles dan mooi op schema achter elkaar trok, dan binnen de dagen nog wel redelijk overzichtelijk. Maar als er wat uitstel is, dan worden vooral die meesten de dagen echt langer. En daar hebben we machinaal wel groot respect voor, denk ik. Ja, wat zoist. Wij zitten hier een uur en dan mag het hokje weer uit. En dan kunnen wij hier mooi aan dek zitten en net de volle dwaan. Thomas van der Midje nog even. Ja. In de A-klasse samen met Jens. En hetzelfde geldt natuurlijk voor het wedstrijdcomité zelf. Hè. En de umpire. Meestal in de persboten. Hele dag in de weer. Om dit hele feest mogelijk te maken. Want dat is het toch wel, maat. Ja, als je hier zo naar joggen, dan is het natuurlijk net een straf om je de hele dag mee bezig te wezen.
Nou heb ik je dat je en ik een lietsfeestje is hier in de tent. Ja, daar wist al wat van? Ja, daar kom ik wel eens, hier in Sleert. Vaak werkzaam achter de bar. Je ziet het skip waar wij op zitten. Wij zitten mooi in het Lietse blauwe hokje daar in het midden. Daar rust van stiet een wat een gruttere keet. Daar zit de hele regiekamer. En daar zie ik de hoogwerker. En daaronder stiet voorop stiet onder de onderkapping stiet een mooie... Het leugenbankje. Het leugenbankje. En daar wordt wat zweert en zwetst. De Sjoerd. Hier heb ik nog de drone. Ik de hele dag in de weer. Ja. We hebben 2 man beginnen. In die flinte drone door die begint de camera. En we hebben dus achter u naast ons leugenbankje nog een grote oppervlakte. En dat is eigenlijk ons heli-platform. Ja, de drone die heb ik wel eens even nieuwe batterijen nodig. Nou, dan komt er weer om naar het schip. Dan landt er, nieuwe accu's erin en dan flint er weer. Ja, en dan ben ze wel zo aan het uitzieken dat het op de spectaculaire momenten dat ze dan gewoon in de lucht binnen. Dus daar zijn ze heel goed mee bezig. Dus we hebben om binnen bij het startskip. Waar linksvoor nog steeds de uitstelvlagen erin hangen. Ja, en het lijkt toch dat die wie net echt ontbouwen is. Hè? Het bloed blak stil. En we hebben van de morgen de mar opgang met een mooi lopend windje al. Is hij nou echt... lijkt het hier helemaal vet te wijzen. Vlagen hing ik naar beneden. Dus ik heb hem toch een beetje in beweging nog. Ja, we zien hier en daar wel wat rimpeltjes op de mar, maar het houdt allemaal net hoor. En het is denk ik meer, zoals de pas al zei, dat het meer de richting die aan het draaien is dan dat er een win is. Waarom dat de wedstrijd uitgesteld wordt. En hier weer van de weekendwaman die praten de hele uitstel van een uur ongeveer vol bij de B-klasse. Maar hebben wij nog een mooi verhaal? Ja, maar ik weet net of dat geschikt is voor op televisie, maat. Oké. Nou ja, dan wacht je weer. Misschien nooit van de Jonne, naar de feesttentje hier op Sleert. Ja, daar komen de echte verhalen naar boven. Traditiegetrouw, zo lang is het volgens mij nog net dat we de waas die vrij binnen. Nee, dat is ik sinds de laatste jaren. Dus daarom is dit Sleet altijd, of sinds toen bekend als een van de mooiste feestjes op de wal. Omdat iedereen morgen altijd goed is, morgen vrij is. En dan kerst morgen mooi in de rin van de dag richting de Tjoekamar. Ook altijd een behoorlijke operatie. Hoe de Tjoekamar leidt natuurlijk een verste bregen van de Assaus. En dan moeten alle skippen hun meestzakje litten om onder de bregen te komen. Ja, de kerst eventueel de keuze maakt om te varen. Nee, dat ken ik niet meer. Dat ken ik niet meer. Die bregen is ik dicht. Hoe de kast erin. Ja. Nee, inderdaad. Eerst wie dat ik nog een optie, maar daar binnen de slagbomen stikken ook. Ja, want ik weet nog in het verliezen wie de skippen die woorden dan net de meest zakje lid dat ze er goed bij stonden in het klassement. Want dan waren ze bang dat de standjes een beetje verhoorden. Of dat ze de stroppen dan wat... die maken dan nog wel eens de keuze om daar langs te varen. Nou, en ik moet ook zeggen, ik vind het ook altijd het bloed een spannend momentje als het even die meest op een deel gooien moest. Hè. We hebben nou zeggen dat de meest een kaasrug binnen.
Als we kleer binnen met zielen, dan wordt mijn kettingtakel wordt er een beetje meer spanning optrokken. Dan wordt de voorstag losmaken en dan maar de kettingtakel draaien ze de spanning er weer uit. Al deze meesten die zijn verliemen. Dus ze zijn net maken uit één stek hout. Er zijn allerlei verschillende planken die ze op een bepaalde manier in elkaar herliemen. Dat als er, 6 maar 100.000 kilo spanning op stiet, dat ze dan rug binnen. En oorstins dus eigenlijk wat als een banaan een beetje schuin achterover. Maar de ronding erin. Ja, en dan ben ze eigenlijk ook vrij slap. Dus dan sjuste ik wat, als het hem dan zakje ligt dan, en de stopt met het oude lieren, dan sjust dat topje zou wat doensje een beetje. Ja, dat is wat heen en werk in. Ja, want de meesten die kiezen ervoor om dan de meest hele waai om hem dan te laten hingen. Dan gauw er onder trot te varen en dan gauw weer omheen. Ja, dat... Ik hiermee helemaal deadline. Ja, dat brengt minder risico maar, zeg maar. Als we hier het scootje van de Sinnekening sjuggen. Voorop Saaie Posma, de huid van Willem. En mooi dat het schip weer vaart, hè? Ja, dit is het oude Huizemer scootje. Het denk ik een hier als 12 capes toen. En net maar die onder wedstrijden. Maar gelukkig vaart er weg. Want daar ben die schip nu uiteindelijk voor. Ja, het is schande dat ze stil is langs de kant. Dus je Willem aan het helm houdt. Maar achterop zittend zijn skwanheid, ziet de meter. Hier ik daar op de loeken ik nog zien vrouw te zitten, ja. Maaike, de dochter van Siete. Ja, dan zit ik dat samen, maar dan hebben natuurlijk Maaike en Willem die doen samen het jeugdzielen. Dat is ook wel een mooi evenement, of net, Stuart? Zeker is dat het is sowieso een mooi initiatief en ook een mooi evenement wat eruit uit voortvloeit. Dat is vanuit Stichting voor de Night Team, die zich inzet voor het behoud en het documenteren en oerleveren van al uw scootje-historie. En die organiseren één keer per jaar in Grauw meestal het jeugdzielen. Waarbij bijna van alle leeftijden het mooie van het zielen met platbodems kunnen ervaren. Ja, want daar hebben ze dan vaak een x-aantal skouwen hebben ze daar te lezen. Dan moet de band dan in zielen. Maar vaak een begeleider erbij. Ze hebben er vaak ook wel 1 of 2 scootjes bij. Daar kent de band ik maar mooi. Ze hebben een gastspreker. Dat is vaak een skipper uit de IFKS of uit de SKS. Die alle vragen maar beantwoordt die er binnen. Nou, en dan dacht ik dat ze de vretenjoens vaak even een uitje hebben. Bijvoorbeeld naar het Scootjemuseum. Of ze hebben een speurtocht Grauw. Ja, en dan de sneuren ze dan echt het wet erop. En dat zijn altijd wel hele mooie dagen. Ben dat, zeker voor de jeugd die, dat het belangrijk is dat ze wat binding krijgen met het scootjesielen. Dus daarom als je dit nou jaren en je denkt, dat is wat voor mij of wat voor mijn band of mijn beurjongen of weet ik het wie. Sjur even op de website van Stichting voor de Night Team. En ga er vooral heen, successen. Ik heb toch een beetje wien te komen aan we dit het IFKS-vlagje in de verstaring die begint wat te wapperen. Duren een vol. En we zien direct dat iedereen zo vol mogelijk om de lege kant zit, hè? Ja, dat betekent dat je aan de kant zit, welke kant dat het tuur ging het.
En dan probeer je eigenlijk iets meer helling in het skip te krijgen. Dat er een beetje scheef in het wetter loopt. En dan heb je wat minder weerstand in het wetter. En dan daardoor hoop je wat meer gang te ontwikkelen. Dus hier zeggen dat de geek uitgeeft. Dus dan geef ze van de wie nou. Als je nou de man in de geek aandrukken. Dat is vaak mooi het lichtere waar. Want dan stiet er net genoeg wien dat de geek helemaal vanzelf uitgeeft. Dus dan is het vaak de pijler en nog iemand anders op het midden direct die dan de geek uitdrukken. Zodat er wel goed stiert ten opzichte van de weinige wien die er dan is. De vlagen op het startskip die beginnen een beetje meer te wapperen. Ja, dan hopen we dat we de wien krijgen die ons beloofd is. Het liep het bekend je wat slecht Shen natuurlijk, maar liep het die toch nog een beetje uit dezelfde richting te komen als Van der Moorn. Dus echt heel zuidelijk is die nog net. Hij zou nou samen haast een beetje echt wel naar het zuiden hè? Volgens de geleerden. Maar hier is toch nog weinig actie op het wetter. Ja, dan is het vrij kalm waar. Dan praten wij iets kalmer, heb ik in de gaten. Ja. Hier hebben we de vrije vogel, de klassementsleider. Maar ik de nummer 2, de TT. Ja, zeker. Die select tevreden wezen hoe het ontnauwd daarin. Vorig jaar hebben ze eigenlijk net heel... Ja, de TT 2 keer als vierde. Dus die staan er knap bij. Zeker, ja. En die, zoals ik zei, hij is vorig jaar eigenlijk net heel vaak in de voorrang jongen. Dus het is wel leuk dat die nou weer een beetje mooi durft. Ja, en dan zien wij in één keer zelf in beeld. Ja, dit is ons kantoor. Hier zitten wij de wedstrijd te becommentariëren. Ja, zoals die zeggen, hebben we een mooi hokje. Ik heb net helemaal zien, maar boven ons hing het noffelijk de airco. Die stiet ik aan. Want we hebben vandaag, voor Youth heb ik gewoon weer Code Giel. Is dat zo? Ja, volgens mij tot Noerenstolf hebben Code Giel. Dus dat... Oh, dat is wel leuk. Dan kan Jens van een beetje, ken je er wel een grappenmootje. Ja, want we hebben nog geen Code Ro. Maar Code Giel hebben we wel. Dus, Het is denk ik Gerrit Iense waar we nou aan boord zitten. Kijk, een skip wat net altijd MyShield het wil vaker mooi dienen in de IFK's. Maar het ik wil hier een net broekwest. Nee, ik onderzwagen had er nog een Peri MyShield bij mij wieten in de A-klasse. En hier ben we weer aan boord van de 3 haringen. En dan... ik vind het wel eens jammer dat we ze net kennen jaren, de meesten aan boord. Ja, maar ik denk dat
geluidstechnicus dan ik wel een soort ding futpiepen hier moeten. Ja, dat hing het wel van het skip uit. Hing het ik wat van het skip uit, denk ik. Maar ja, zoals wij nou terugkrijgen is het ik wegens privacy redenen dat net mooi. Dus we hebben alleen nog de beelden. En die ben ik al mooi genoeg. En dan kunnen we vaak ik zelf wel invullen wat er zijn wordt. Ja, mimiek zou ik een soort. Hier is wel, doe ik even een gijpje. Maar daar rugs achter de dageraad. Ja, en daar liep het nog net heel veel gang in te zetten. Nee. Zie je de vlagen ik weer wat meer hingen. En dan hebben we nog steeds de uitstel. Ja, en dan verlitten wij hem hier voor heel even uit het commentaarhok. En dan krijg je nog wel het wachtscherm. En zodra er een baan inleidt en we beginnen de procedure in, dan ben we bij hem weer om. Ontza.
Ja, goeiemorgen. Daar binnen we weer om. De uitstelvlag is eruit. En we zitten in de 4 minuten. We zag ik al het vlagje hingen inderdaad van de 4 minuten. En dan gaan we toch starten. Ja, Wien heeft hem wat stabiliseerd. De richting is nog wel hetzelfde. Maar het is niet weer een beetje bries. Dus letten we maar. Genoeg om een potje te zielen. Ja, en dan weer benijd waar iedereen zich positioneert. En hoe heeft iedereen zich zijn concentratie vasthouden in dit jellehoeken? Nou ja, en binnen de skippen net de 4 van de start ging. Dat wie de fjouwer. Zoals de hele week al. Maar zijn vlag I, de buitennomregel. En waarom broeken ze die nou? Dat is om eigenlijk, normaal dan staat maar zijn vlag P. Dan is het gewoon 4 minuten. En als het dan te betierd is, dan kerst gewoon weer onder de lijn zakje. En dan moest weer verder. Maar dit is om het krek even een beetje duurder te maken, zeg maar, als de betierd start. Dus dat mensen in de stad wat minder risico nemen. Omdat we, zoals bekend, je dan 6 keer, maar normaal 4 keer starten met op een dag. Ja, en dat je dan 3 keer een algehele valse start hebben. Dan ben je samen een yellow of verder. En die tijd is er dom maar net. Omdat we alle klassen willen laten zielen. Ik wil ze hier onder in beeld zeggen dat we nog 3 minuten hebben tot aan de start. Ja, en dan ben ik wel benijd hoe iedereen zich nou al wat verdeeld heeft over de startlijn. Heus Nieuwenhuis met de vrije vogel. Hier liep het naar de onderkant van de linie te gaan. Daar werden ze pas ik al zich positioneerden met de 2 gebroeders en de dageraad. Ja, daar hielden ze een bult rondte, dus dat beschut vrije wien. Bovendien wie het vrij druk bij het startskip. Het was een hele minuut. Ja. En we zien eigenlijk dat de bovenboei weer precies waarom is op het plak werd er van de morgen al lui. Ja, dat we even filmen van uw skip. We lezen vlakbij de boppetonnen. De Sinnekening die bovenin staat de wol. Nog 2 minuten. Desje weg al de meesten op een zwirten steen. Ja, dus hier zie ik het vakje wat klapper in. Dat betekent dat ze zo volle mogelijk gang met het skip willen hebben. En eigenlijk de positie waar ze nou liggen, daar willen ze zo dicht mogelijk bij blijven. Dus je weet het tuig wat klapper in en naar binnen komen. En dan is er natuurlijk altijd kans. We zeggen hier nou de Sinnekening vlak achter het startskip. Dit lijkt nog een lietsreed tonsje. En dan moet je buiten om, want dat is de zogeheten indrinkton. Ja. En niet de indrinkton. Maar... Nee, die komt vanmiddag. Maar die leidt er een beetje ter bescherming van het startskip, zeg maar. Dat mensen net te deunen op dat startskip onzielen komen. Dan wil het nog wel eens gebeuren dat er af en toe een opvaring plak vindt tussen het startskip en een deelnemend skip. Of ze pakken de vlaggen erachter houden. Dus dat het schot weer voor de 1 minuut. En dan hebben we nou nog een 50 seconden tot aan de start. Ja, en dan is het hier Eus Nieuwenhuis die vol weer onderin starten wil. Maar ik weet net wie daar... Dat is denk ik de 3 haringen. Als die goed dat gat dicht gooien, dan komt Eus Nieuwenhuis dan heb je tussen. Nee, dan zal die daar achter Delmutten. We zeggen daar de 2 gebroeders, die draaien daar achter. Precies, en daarachter is ik net een gat. Dus ik vrees dat Eus Nieuwenhuis achter die fjouwe skip die daar op bak moet liggen Delmut. En dan maar hopen dat er een plak vindt waar de fut komen kan. Als het nog een 20 seconden is. Iedereen luidt mooi achter de lijn. Tje. En ik vreeg me al, die skippen die daar weer boven liggen, of wie daar wel tussentrok komt. Dit is een inschattingsfoutje van de vrije vogel. Ja, want we zitten nu nog op een 4 seconden. En dan is daar het schot van de start. Ja, dan denk ik dat er een paar skippen wel iets verder omheen koeren en
je de gang kunnen zetten. Ja, en dat is dus de 3 haringen helemaal onderin. Daarachter zitten de treien. En ik vreeg me af of de tredde in lijn daar, die het Ecclesmar wien, of die de stadlijnen überhaupt wel bezielen kan. De wien is vrij links. Hè, dus onderin staat er, dat jouwt nou een voordeel. Dus je de tredderskip hier in deze rij. Ik denk dat dat de Gerrit Iers is. Ja, die zal moeite hebben fatsoenlijk hoe die lijn heen te komen. Het is de 3 haringen die nou de lijn gepasseerd is. Bietje Valken en Gazian. Ja, want dat is krijg zoals maar een normale boeironding. De mooiste tonnen net rijtje. Mocht dat wat dan moest gewoon weer weer om. Ja, en in dit geval dus ik buitenom. En dan, nou is dat hier net zo erg, want de best aan de buitenkant. En dan opnieuw starten. En we zijn hier bij de skippen helemaal bovenin. Hier hebben we de Sinnekening. Die loopt iets boppen de waagsdom. Zal er ook wel wat last van hebben. Ja, en dat kan dus wezen, hè, ondanks dat die starters af voor links inloopt. Dat deze skippen bewust gekozen voor die start bovenin, omdat de beslissing is dat de wien naar rug gaat. En deze gewoon in het midden van het beeld ik al de vrije vogel. Die had zijn plakje voen. Liep het mij vlak onder de ierts wel. En dan is het de Gasman die weer mooi fut is. De 3 haringen die toch een heel een leger zielt als de dagen gaat. Ja, daar toch wel iets meer gang ontwikkeld en hier ik al een lietsgasje slaat. En dan binnen de snitsers, maar de lonneke die daar krijg weer boven zitten. Oh, die heb ik net een hele rare start. Nee, en die willen volgen terug de lege waarden. Ja, en dan zit de ale is dat denk ik, die dan weer boven de lege waarden zit. Ja, want dus, we hebben hier nou vooraan in beeld mooi het witte tuig, de 3 haringen. Met ietsje meer gang als de rest, Stuart wel een knikje leger. Ja, het vervelende altijd om dit soort posities, hè, zeker omdat die 3 haringen nou echt een stuk leger zielt. Ja, ze kan je nooit bijkomen. Ze zullen wachten moeten tot de gastmaroe start gaat, de dageraad dus. Maar die zullen wachten moeten op een lege waarden. De lege waarden zullen wachten moeten op Harry Heidsma. Of ze moeten hun belies aan en ervoor kiezen om erachter deel te gaan. Maar dat is in sommige gevallen ja, ik al haast net mogelijk. Nee, joh, dan moest de winst gunstig krijgen, dat is de bovenuit zielst en dat is de vrij futkest draaien. Maar dat liep het er hier nog net op. Ja, want het is nou eigenlijk, zat ik het nou wat bezucht, de lonneke en de alen, ja, die de regie in handen hebben. Want op het moment dat zij beginnen te draaien van bakman naar stuurboord, dan kan alles wat eronder zit, echt de keuze maken om mee te gaan. Ja, want dat lieketje dat de 3 haringen best wel een stukje ervoor luidt. Maar als je met deze wien draaien moet, dan kost dat enorm volle gang. En dat duurt ik wel weer even voordat je op gang binnen. En dan luidt er dan hoe stuurboord. En dan binnen die bakboordskippen binnen de samen bij. En dat risico kan je net nemen. Ze maakt je wel lengtemeters trouwens ten opzichte van alles wat erachter zit. Hier hebben we de eenvoud en de tijheften. Die hebben er al voor gekozen om stuurboord voor te gaan. En hier zie ik de Ierts wel. De winnaar van Juster. Die laat ik al in de stuurboordslag. Ja, dan ben ik echt wel benijd of dat maar dat idee west is of dat en hier zien we de 3 haringen in en nou ben we even benijd. Ken die de voordeel of net? Ja, want dat wordt wel spannend. Je zult hem je draaien en dat gaat net heel hut. Als ik hun wie, hier ik te verkozen om achter deze 2 skippen deel te gaan. Geen risico, gangmaatje. Zo gauw als het op hun lijn zit, zijn maar daar net hinder in draaien. Maar ze gaan toch beziekje om de voordeel te gaan. En ik vind dit eigenlijk te grote risico's. Ja, want op een gegeven moment kom je op een punt, ken je er net verdeel. Van tevoren kun je er nog voor kiezen om er achter deel te gaan. Ja, want dit keer zijn net heli, denk ik. Maar als ze dit net hel in gaan, dan moeten ze wegdraaien. Ja, en dan is de gang helemaal uit het skip waai. Het is juist hem nou ook alweer opschuwen.
Ja, dit is... het willen zo het nemen van risico's. Tje. Ja. Ja, en we zien hier de beelden aan boord van de 3 haringen. Hier links onder in beeld. Ja, en je verkloost eigenlijk die hele wedstrijd mooi. Ja, want Hier is er gewoon achter Delgeend, achter deze 2. Hier is mooi de vrijheid in schild. Hier is echt weer de regie in hand. Want dan hier zij het skip west wat bepalen koe wanneer het iedereen draait. Zo. Dus ik snap dit net helemaal. En het is de Lonneke die denkt, ja, hier moet ik geen les van krijgen, wij gaan Trodewien. Maar het zou me niks verbazen dat ze op de dageraad de reden vlagen loeken. Want ze willen eigenlijk gewoon Trodewien drukt. En dit is, dit mag heel gerust wel een fout nemen van de 3 haringen. Ja, want was er zo is, kies je ervoor om erachter del te gaan. Dan krijg je de wien ik wat rommer en dan kan je nog een stukje gang opbouwen. Ja, en dan kom je daarna weer rond bij deze skip een bakboord. En dan in opzicht hebben ze dan gewoon. En ze lissen daar nog steeds stil, de 3 haringen. Ja, en daar komt de aal ook alweer aan. De aal inderdaad ik aan. En dan proberen ze weer naar stuurboord te draaien. Als je de aal ik al wat naar beneden sturen. Ja, Wordt er dan protesteert of net? Ja, dat protest zou dan moeten komen van de dageraad. Ja, en als dit juist zou de aal ik nog wat protesteren kan. De aal misschien hier ik hoor. Die komt je nou hoe bakboord aan op de 2 gebroeders. En ik dat ken het. Dus je de 2 gebroeders de draai al inzetten. Allemaal dan. En die draait hier keurig op die het. Het is vervolgens Harry Heidsma die nou ik de draai inzet. En mooi dat zomaar. Dat in principe mooi dat, ja. Ik had je bakboord hebben op. Ja, ja. In principe de oren, de dwingste oorwoestag. Ja, dat is vrij als der nou hem net hindert, is het ook vrij moestach te gaan. Het is bij scootjes altijd wel ja, een beetje narrie eigenlijk van de tegenstander, omdat het zoveel tijd kost om weer door de wind te gaan. En een lietsboordje dan ben je samen vlugger hoestag. En mijn scootje ja, durft dat zeker met deze omstandigheden, durft dat verrekt te lang. Dus shit, komt de top en twelsters. Ja, want als we nou zorgen, die draaien we weer om de stuurboord. En hoe god de alen nou al makkelijk met de 2 gebroeders. Ja. Ja, dan kost het gewoon een hele hoop tiert en meters om zo vlak achter elkaar 2 keer door de wind te gaan. Ter illustratie, hè, stel nou dat de 3 haringen net hier dienen wat ze hier herdienen. Dan hier ze nou waarschijnlijk wat onderlijke lijn ten opzichte van de Lonneke. Maar wel 40 meter daarvoor waarschijnlijk. Hier ze uw bakboord op het tonnen omkomt. Dus ja, het hier ze waarschijnlijk nog beter dient als stel nou dat ze de stuur op het wolverdeel hier kennen. Ja, dan is het uiteindelijk dezelfde uitkomsthand als wanneer als er achterdeel hier dus woont. Ja, want nou verliezen ze een bult meer plakken. Dan is het wel mooi om te zien hoe de scootjes zich hier verspreid hebben. Hoe de maar. Skippen die eerst de bakboordslag ouw hebben maken. En een paar skippen die gelijke ree binnen ging. En futte stuurboord klap in binnengang. En dan ben je wel benijd hoe dat straks hier bovenuit komt. Ja, als dit beeld just, hè, het is de vrij vogel die in het midden van het veld zit. Als het nou just hoe hij leidt ten opzichte van de Lonneke, ja, dan heeft de Lonneke azen wel een behoorlijk gatje ten opzichte van de vrije vogel. En ik denk ook dat de Lonneke en de dageraad als hier in het 12 boei komen zullen. Omdat die slag op stuurboord die is redelijk gunstig. En al die skippen die aan de rechterkant zitten, die zullen nog een hele lange bakboordslag nooit moeten. Dus de koppen haast gelijk hier, hè, maar de skippen die boven en onderin zitten. Dus de Lonneke en de dageraad de goede zaken. Fortier begoen op de Lonneke, deze ploeg. De skipper Niek de Jong.
En hier zien we dat in beeld. Hè. Deze fjouwer, zult wezen, die zullen wel delgen in voor alles wat uw bakboord weer omkomt. En dan maar de 3 haringen in hun handjes vrouwen dat er en het protesteerd is en dat ze nog ontsluiting vinden. Ja, want hier ben we haast bij de bopperste tonnen. Maar die kan wel een treetje bier hellioen in de tent voor de mannen van de dageraad. Ik zet hem vast klaar. Ja. Nou dan, bij deze is dat ik even een oproep vanuit u. Breng even een treetje bier naar de mannen van de dageraad. Hier hebben we de Lonneke. In alle waarschijnlijkheid hier als eerste om de tonnen te draaien. En dan Screwstoom mooi voor het sprintklassement. Ja, dan ben dat 10 punten. Want we is nieuw in huis met de vrije vogel die nou naar bakboord draait is. Maar die is nog heel aan bij die boeiwaai. Hier hebben we de Lonneke. Oh, de skip van Jilles Banstra. Het is Harry Heidsma die ik mooi opstoomt om een strijden om een boei te gaan. Hij is er nog net heel volle schoenen in de voorrijn. Op zich rent het skip wel. Alleen nog een keer net heel geweldig uit de stad waai. Hier een beetje te let. En nou hier is een goede start en zitten ze er mooi bij. Hier zien we de dageraad. Juist er al een topdag. Ik op de tweede plak. En inderdaad, zoals ze pas al zeiden, zonder protestvlag. Dus zij vonden het net nodig om te protesteren. Een beetje volgen terug Harry Heidsma met de Alen. En als je de vrije vogel die nou toch aardig gang maakt. En dat is de 3 haringen die daar haast stil uit. Ja, dan komt de vrije vogel op bakboord. En dat gaan ze net redden. En ik moet toch hopen dat ze nou net nog een keer dezelfde fout maken. Maar daar liep het al op. Ze zetten hier de draai al in. En dat liep het mij vrij op tiert. Ja, maar als je meest in de zone bij de boei een bakboordskip nooit heger sturen als onder de wien. Nou ja, en dat gaat nou wel gebeuren, want de vrije vogel die zal azen opsturen met haar. Had zij die boei al helly, want ik denk dat ze er bovenop zitten azen. Als je de man voorop de vrije vogel al een bommeltje erbij pakken. Hier meestal al roppen. Zie even een rondje en dan hebben we het er net meer over. Hoe zei je dat? Ja, dat jij ik. Even een rondje, dat jij hem nog een keer. Ja, dat zijn net echt teksten die wat waard binnen. Dus gewoon protest roepen en de vlaggen tonen. En dan noteren we hier eerst de vrije vogel op 5 en de 3 haringen op fjouwer. Maar er zal vast nog wat gebeuren. Dan hebben we hier de zinnekening op 6. Ja, en de top 12's die zitten er toch ook weer mooi bij. Ik moest even vragen hoe die maar de waaksdom en Desje, denk ik wel een protestvlag in valt. En dat zal dan richting Harry Heidsma wezen, neem ik on. Hier als nummer 8 hebben we de waaksdom. Hier als nummer 10 maar de lege walden aankomen. Sorry, als nummer Jochen. Hier vooraan in beeld zien we de Iertswel, de winnaar van Juster. Wordt nou een plakje nummer 10. Dan geven we
heel wien naar tonnen nummer 2. En dat is een gijpton. Ja, dan word je eigenlijk misschien dan nog wel binnen lezen. Want dan gijp je hem dan naar de binnenkant daar. Ja. De linkerkant, hè, dus de lege kant, dat is de binnenkant. Die was te verdedigen. Zodat hij bij die gijpboei weer goed positioneren kan om richting de volgende boei ook weer de binnenkant te verdedigen. Dus weer op nummer 11 hebben we de singelier. Sjoerd Keizer. Volgen terug nummer 12 de Breibek. Dan krijgen we de eenvoud op plakje nummer 13. Vrienden die degraderen uit de B-klasse. Hier hebben ze mooi in beeld. En dan komen daar achteraan nog de Gerrit Iense en de Taijefte. Op plakje nummer 14 en 15. Het lijkt er net op dat de 3 haringen gehoor houdt, hè, die oproep van de Vrije Vogel. Nee, die zielt er nog mooi achteraan. En was het al zo, dus zolang had ze net protest roepen. Dan kan ik net zien dat er een protestvlagje in hangt. Die hebben al innig zien bij de 2 gebroeders. Van Jan Overwiek. Daar zie je hem een vlagje hingen. En dat is het mooie van die umpire. Hè. In deze situaties, Rob's protest. Umpire jouwt vet een oordeel. Als er in de buurt is en hij kent het zien. Oordeel kan ik wijzen dat er net een oordeel janken omdat er het net goed tune heeft. Maar goed, dan heeft in ieder geval de kans dat er fut acteerd wordt. Ja, zuid de umpire van ik heb net tune of ik voel het net genoeg. Dan kan je dan altijd nog het paard naar de jurykamer kiezen. Dus we daar even de lege walden zeggen samen met de 2 gebroeders. Moeten er een beetje boven komen, maar... Hier hebben we de Taijefte als nummer 15 om de tonnen heen. Hè? Ja, nou is het zaak om je hier te positioneren richting de gijboei. De Lonneke die doet het goed. Zit mooi leeg onder de binnenkant. Het is wel zaak dat ze die vrije wien haar vaartuig van de dagenradel met daar liep het ook op. En het is de dageraad die voorsorteert om een ietsje rommere gijp aan te sluiten op dezelfde lijn als de Lonneke. Spannend is nog hoe de Alen uitkomt ten opzichte van de Vrije Vogel. Of ze vrij voorbluwen, dan mag zij gijpen en kunnen ze samen tonnen. Zit de Vrije Vogel ertussen, dan zullen ze die rond te jammutten en maar die bij de boei ertussen voor de gijp. En dan zullen de Alen een rommere bochtmootje mutten. En daarachter zitten dan ook weer skippen voor hetzelfde yield. Ja, je hebt het mooi zien. Als je straks al die turen oergaan. Van bakboord naar stuurboord. En dan zie ik je weer tonnen nummer 3 op voordat we het cruiserak weer ingaan. En als we hier straks weer bij deze tonnen komen, dan geven we gelijk het cruiserak weer in. Want we zien hier de Olympische baan. Wat eigenlijk ook een vrij vreemde benaming is voor deze baan. Dit is een baan die vroeger beroemd was op de Olympische Spelen. Maar inmiddels, ik denk, zeker in Ira Street er al niet meer. En dan moeten we misschien een petitie starten voor een nieuwe naam van deze baan. Hebben we het wel eens gekskerend de appelflap frikandellenbaan dan. Ja, nou, dan maar Olympische baan. Oké. Hier zien we de Lonneke. Als eerste bij de 12 tonnen. Dus de puzzelsiders, die doen het knap. Ja, en het is de Alen die toch vrij voorbleun is. Dus geen ruimte goed die aan onder de Vrije Vogel. We zien hier inderdaad de Vrije Vogel achter de Alen delgaan. Die het vast onderop dat ze er net tussen maaien.
Dan zullen we de skip hem steeds verder bij de tonnenwaai gaan. En dat speelt het alleen nog maar in de kaart van de meesten die er al omheen binnen. Hier hebben we de dageraad op plakje nummer 2. Ja, en het is Harry Heidsma die toch een gatje lid. Had hij nou net heel heeg omheen sturen en de vrije voegel op dat wol, dan kan het wezen dat hij nooit de boei hem de boven sturen kennen. Maar hij zal dat net redden, want hij rent eigenlijk wat harder als de alen. Ja. Daardoor zit hij een beetje klem onder de alen. Maar misschien dat er Azen toch omheen begint te sturen. En dat zal direct mutten, want oors komen de skippen die achter hem omkomen. De 3 haringen en de Sinnekening. Azen wol omheen. En dan die kwiet. De alen ligt wel heel soort rond boven hem. Dus je wil dat er weer iets meer rond te ontstiert. Dan zien we de gijp van de Sinnekening. Die onder de 3 haringen luidt. Ja, en het is de waaksdom die al begint op te sturen. Die zal toch in het gat proberen te zielen. Die het al gijpt. En dat kent denk ik prima, want Zuid komen deze man net omheen. Zie je het al? Ja, de 3 haringen die komt al omheen. De Sinnekening die ken net meer omheen, want die luidt natuurlijk onder de 3 haringen. Bij Jerry wat teksten. Ja, dat ken het. Dat gaat al gebeuren. En zoals ik het zeg, ken het ik wel. Ja, dan proberen ze er nou nog achter Del te gaan. En ik weet net al dat we kennen. Ja, dit ken ik krek. Ja, en dan komen er een paar skippen achteraan die het nou wel gaan bezieken. Die komen er dan achter. Ja, maar het is de lege waarden die hem ertussen gooit bij de 2 gebroeders. En dat ken ik net. Nee, want die rond is er zeker net. Hier hebben we het al. Wie heeft net genoeg rond, hè? Hier hebben we wat discussies. Zitten we de wol of zitten we er net tussen binnen de 3 skipslengtes? Ja, en ik vind dit altijd een wonderlijke fenomeen hier. Dat mensen zoveel risico's willen nemen. Het risico op een protest, op een strafrondje. En waarom? Om één plakje bij een boei. Daar moet je helemaal net een cent. Tuurlijk, als je de rug op hebt, dan moet je dat pakken en dan moet je ervoor gaan. Maar zoals de waaksdom ook, sluit gewoon naar achterom. Het skipper in het hut genoeg. Nou is het risico nemen met een boei, risico op een protest. Nou verliezen ze denk ik 3 of jouw plakjes. Maar dat is een apart fenomeen. Dat mensen als ze in de buurt komen van een boei toch oors handelen en reageren als oors. Zie je de eenvoud gijpen. Dan moet de breibek moet erop wachten. Die gaan nou ik. Ja, dan zie je weer dat de breibek waarschijnlijk een gotje lid. Waar de Gerrit inzien probeert te dukken. Het is een man zit hier een eind van de ton houdt. Het is de Lonneke die een beetje gat maakt, lijkt het. Profiteert iets van de situatie hier bij de tonnen krijgt. Iets heger aanhouden met een nou een beetje del sturen. Ja. We willen natuurlijk ook die positie hebben voor een mooie egale tonronding. Zodat je er net al te heeks omheen komen. En deze fjouwer, denk ik, profiteert van dat geklooi bij die tonnen. Bij de skippen achter hun. Totdat ze op een uur verlies snelheid. En nou ben je mooi in de vrijheid. Kun je dwan, wat je dwan met in de vlaagjes. En de Lonneke die maakt het zich op voor het kruisrak. Hier hebben we de fjouwer achtersten.
Daar zien we het inderdaad. Nou, we hebben wel eens kritisch binnen op een boeironding. Is dit net raar? Deze liek het heel mooi. Ben natuurlijk Van de Snekers, hè, maat? Ja, binnen het Snekers? Zeker. Dat is juist. Ik zeg het. Doos is het. De gast moet dat ik keurig, ja, de dageraad. En die wordt je volgen terug de alen. En ik die het net een rare boeironding. We willen je trakteert. Ja, we zijn natuurlijk nu ook alweer een paar dagen verder in het kampioenschap, dus... Want ik de vrije vogel doet het netjes. Ja, die komt toch wel een stukje heger uit. Je wil even de fokklapper in. Misschien even een opzittelijke moeite om wat minder les te krijgen van die skippen van hen. Probeert dan inderdaad maar een opzittelijke iets heger uit te komen dan de skippen voor hem, zodat er dus zo weinig mogelijk les van heeft. Ja, dan... Ja, nou zit de Alen wel in een moeilijke positie, hè, richting... die liet het een beetje onder de dageraad, het zakje. Ja, daar krijgt de bot last van. Nou ja, als zij dan wel fut zakken en de vrije vogel net, dan kerst dus ik net fut draaien. Dat is weer de tonronding van de 3 haringen. Die komt hier als 5 om de tonnen. Erik, de meesten werken hier aan boord. Je wordt, het onderliek wordt wat aanlutsen. Met alles weer even wat strakker erop. Dus ik iemand op het zwet steen. Het zwet erin traapje. Hier hebben we de Sinnekening op plakje nummer 6. Liep hier juist er even richting het podium te gaan, maar moest toch weer een paar plakjes inleveren. Hier hebben we de TT. Ik giet fut door de wind, denk ik. Hij kan waarschijnlijk net de hicht herinneren van zijn voorgangers. Of hij doet hetzelfde als de vrije vogel. Ja. Oh. We volgen terug de Iert wel. Dan gaat ik weer een lits op het schitterke. En dan schoten we Waagsdom schoot hem eronder. Ik maar de klapperende fok. Dan hebben we hier de lege walden, die stoelen zijn pas tussen. Die het, denk ik, het plakje toch, maar we hebben om net in de probleem te komen. En die giet wel vertrouwen de win. Dus je boven in beeld dat de dageraad en de Lonneke bij elkaar hoe staat het om? Ja, hier hebben we het mooi in beeld. Ja, dat skip helemaal links in het midden, die is er nog van een orenklasse die hebben bak wat vaak. Die kunnen we even vergeten in dit verhaal. Dus de halen op treien en de vrije vogel op Fjouwer die verder de stuurboordsklapping in. De 3 haringen, die giet ik uit dit rijtje bij. Ja, dan liep het ik weer een beetje meer wind te komen, hè, maar dat we dit zo sjurren. Ja, dat gelukkig al. We hebben de eenvoud. Als we op de track en trace naar de snelheden sjurren, dan beginnen die al aardig op te rennen. Ja, dan moet je toch weer schakelen aan boord. Dan begint het al krek weer wat hudden te waaien en dan moet je daar weer op inspelen. Maar de trim van het schip. En links het beeld verdwijnt de tijhefte. Sorry, de breibek. Volgt door de tijhefte. De vrije vogel is ook al mooi, draait die bak wat slag in. Het is alleen nog de alen die hem nog langer maakt. Ja, dan is het de vraag of dat beloond wordt. Wat tel uit die boei. En dat het verhaal, we hebben hem onder positie van het finishkip te kennen. Als just hoe die ten opzichte van de boei loopt. Dan bloedt die wien wel wat rugser.
Dus dan is die slag naar rug net een raar idee. Alleen dan komen we weer op het verhaal waar we het juist rekken hier. Dan maken ze die leelijn zo lang. Dan is het zo moeilijk om in te schatten. Dus dan ziel je gauw de volle meters. Je hoeft wel 2 keer minder te draaien. Dat scheelt dan weer, maar... Ja, maar je bent wel de controle kwijt hoe als de wien dan al chin draait. Ja, dan kerst moeilijk nog even een klap kom heegmaatje. Want ik kies nog verder hoe die leelijn heen. Ja, je ziet het mooi in beeld. Hier onder in beeld de dageraad en de lonneke. De klapt door de middenmaatje. En dan links de alen. Die zien stuurwielklappen heel lang maken. Ja, de vrije vogel is aardig in de midden van het veld draait. Het is de lonneke die goed past op de dageraad. Ja, want dat is eigenlijk wat je wil. Je wil zo dicht mogelijk... je wil eigenlijk tussen de tonnen en je chinstanderbloe uit je op kop lezen. Geen mogelijk iets aan dat je chinstander in een betere slag komt dan jezelf. Dan liep het een beetje op te rennen hoe deze boeg. En het is zeker dat we kijken achter in beeld het verschil in koers. De alen is nou ook weer omdraaid naar het bakboord. Maar die lieken hem daar net heeg te helemaal aan die rechterkant van de Slettermamar. Hier hebben we de Breiwerk en daar achter in beeld al 2 scootjes van de B-klasse. Ja, en als je nou dat Lonneke Silaas de draai in zetten. Daar gingen ze. En het is de dageraad die de fut op reageert en ja, zij hoeven natuurlijk... maar eruit we net in beeld. Ze zit een beetje verder naar rechts. Ze moeten bakboord om, dus ze hoeven de tonnen net te zien. Nee, maar ze willen nou, in dit geval, als ze dat wil hier dienen, dan hier ik het ook wel begrip. Want je wil net dat die dageraad er aan bij de ton tussen komt. Dus je wil die leelijn wel helemaal dicht zielen. En als ik dit zo sjug en ze krijgen hem net rommel, dan hebben ze dat net helemaal goed dienen. Nee, want hier de dageraad hem nou nog ietsje via de tros zetten en die hier, nou ja, wordt dat aan de leelijn zielt. Dan... Nou ja, het is natuurlijk zo dat de lonneke nou aan ze net draaien mooi. En als je hem rug naar die tonnen stuurt, dan laat die tonnen ergens hindernis. Want als je om die tonnen heen draait, ja, dan kan de dageraad nooit opsturen om te zeggen van hé, dat draait in een gebied waar ze net draaien. Maar die ton is dan eigenlijk een soort van schild. Ja, een soort van safe zone. En als ze er maar escapes al van die tonnen oud zitten, ja, dan kan de dageraad ook nog wel wat opsturen. Misschien draaien maar. ruppen ze nou wel een beetje naar die leelijn taaien. Ja, ik wil correct wat de kritisch west. Ja, dan is het straks ook even zien hoe de vrije vogel uitkomt bij de alen. Ja, zien we dat hier al? Nee, dat zijn volgens mij de 2 gebroeders die we daar in beeld zien. Nou, ik denk ze gaan nou stag en wist je nog niks van de alen. Nee, dan lijkt het dat zij al naar de tonnentak kennen. Het is de lonneke die dit keurig doet. Yes. Ze gooien nou mooi het gatje dicht. Kan aan zijn mooi vrij om een boei draaien. Dus de eerste aanval van de dageraad is pareerd. Ja, dan lijkt het de vrije vogel. Ik wil een beetje dichterbij kwam te wijzen. Die ben in ieder geval de alen voorbij. Die zien we dat mooi in beeld. En dan noteren we weer de lonneke. Van 1 naar 1. Blijft op 1. Volgend door de dageraad. Die behoud ik mooi het tweede plakje. Dan komt er achteraan Heus Nieuwenhuis van de Vrije Vogel. Ja, die zitten we deun op. Plakje nummer 3. Dan is die vergeleken met de vorige bovenboeironde 2 plakjes naar voren kwam.
Komt daar in beeld de Alen. Niet van Trijen en Fjouwer. Harry Heidsma. Maar een broers voor de kop. En nou just het hè, dat ze een heel aan hoe die leelijn in de bingo. Ja, was toch zo pas al zei, dus dan is het te 4 van de ton houden en dan is de inschatting heel moeilijk te maken zien. Dan zie je gewoon te volle meters. Ja, dan geven we nou van tonnen 1 naar tonnen 3. Ja, en wist je nou dat de dageraad zich meer aan de linkerkant positioneert. En dat is met het eer op dat de volgende boei ik weer bakboord om is dat voor de Lonneke wat spannend. Had zij nou net vrij voorbluwen, dan had de dageraad dit ook die in Torse bij de boei even zat te positioneren. De Lonneke kan namelijk ik niet gijpen, want dan liggen ze zo'n stuurboord. En dan zie ik dat wij gaan van tonnen 1 naar 3 en dat klopt ik. En dan denk ik maar dat ik een foutje maken hè. Want toen zou ik dan geven we van 12 naar 1, maar dat klopt natuurlijk net. We gaan nou van 1 naar 3 en dan weer van 3 naar 1. Het wie mij net opvallen. Man. Nee, maar ik benim dit nou zo aan, dan denk ik van oeh. Dat is weer de zinnenkening naar de tonnetje draaien. Plakje nummer 6. Maar dus pas ik al. Nou, de dageraad die het spullen hoegooit. En had ik de Lonneke wie, dan hier ik fut mooi gaan. Ons is kans dat ze helemaal kwijt wist. Dat is ze net. Ja, ze gaan nou wel. Ze gaan nou wel. Maar ik denk dat de dageraad dit heel goed in het heeft. Ja, want die Wienek, hij liep het een beetje meer van boven te komen. Dus hij is net helemaal plat voor de Wien. Nou, dan heeft de Lonneke echt last van hun. Dus de tonronding van de twee gebroeders. Op plakje nummer 7 en nog altijd de protestvlagen erin. Ja, we zien een mooie bovenin beeld inderdaad het gevocht tussen de dageraad en de Lonneke. Ja, en het is de vrije vogel die er perfect op reageert. Tronet mooi te sturen omheen. Gewoon die ideale lijn naar de boei volgen. En dan, nou ja, een beetje glok kiest er voorbij. En Os is er sowieso heel dicht achter. Want zijn maatje, al die extra meters, hoe zijn net een maatje? Dan zie je, dan krijg ik de waaksdom op plakje nummer 8. En dan nog mooi tussen uw stuurboord. Komt er achteraan de Iert wel op plakje nummer Jochen. Met een plakje naar voren scoot. Volgen door de lege borden op het zien. Die in verlen het. Dan is dat straks wel mooi om te zien hoe dat gevecht een voorin ontwikkelt tussen die twee skippen. Die gaan een heel aan de oren richting nu nevens de vrije vogel. We kennen natuurlijk net helemaal goed zien hoe die boei erbij leidt. Wat echt de juiste koers is naar de boei, maar de hoeken worden wel heel groot qua verschil. Hier hebben we de eenvoud. Komt als 11e om de ton. Het 2 plakjes pakt. Ze pas op nummer 13. Dat zou het mij trouwens niks verbazen had we Arsenal eens een keer een beetje richting een finish gaan. Maar in de achterrollen dat we natuurlijk een extra lang programma hebben. Dus dan zal de organisatie de wedstrijd waarschijnlijk wat kwarter houden. Zien we de Singelier. We hebben de Singelier, het een plakje verlen. Van 11 naar 12. Dan zie je helemaal boven in beeld hoe via de dageraad en de Lonneke naar bakboord bingo. Terwijl de vrije vogel daar nou ja, misschien wel een 100 meter verder naar Rugsta zit.
Ja, dan kan wij net helemaal zien wat die tunnel luidt, maar dat liep het mij dat ze straks wel weer een stukje naar beneden moeten, de dageraad en de Lonneke. Ja, dat zij dat muziekje zonder te gijpen. Hè, wat misschien wel kent, plat voor de wien. Maar dan het de vrije vogel altijd een krek wat gunstigere lijn naar die boei daar. Kan een beetje meer omheen sturen. Dan kan je makkelijker even die druk pakken. Hier hebben we de breibek op plakje nummer 13. Ben ik een plakje, heb ik een plakje verlen. Dit is nog wel spannend, heren. Nou, want hier hebben we de vrije vogel. En als we daar links in beeld zien we de tunnel lezen. Nou, rug voor de kop van de vrije vogel. Ik denk dat ze treien dik om die boei gaan. Ja, dan wordt dit al wel weer een mooi spannende strietje voorin. Hier zien we juist Rick al. Of zou de Lonneke toch nog vrij voorkomen ten opzichte van de dageraad? Hier hebben we de Gerrit Iensen. Plakje nummer 14. Hier in verhoring. Ik kan in ieder geval genieten van een leuke strijd bij de top draaien. Ja, dan zien we dat juist Rick al. Misschien wel mooi een paar oren skippen erbij. Maar ik Joet hebben we weer een mooie wisseling hier voorin. Het is de dageraad die echt wel behoorlijk woord aan boord leidt, maar de Lonneke. Die zal dus die binnenkant boei claimen kennen. En dat ik de vrije vogel dan weer, dan hier ik hem nou zo stief mogelijk in de Lonneke online. Dat zij zo beroerd mogelijk om die boei heen te komen. En dan zelf vervolgens vallen om die eigen boeironding wel goed slagje te letten. En dan heeft hij de cruiserak een goede uitgangspositie om vooruit te zielen. Ik denk dat het een beetje dichterop moet gedreeuwd. Bij de vrije vogel wordt alvast de fakkeloer eruit hellen. Dat gebeurt ook bij de Lonneke. En ik de Gaasmer. De dageraad, de Gaasmeer. Ja, en dan nemen zij hier de koppositie van de Lonneke. Ja, en dat heeft ze goed in. Door zichzelf slim te positioneren. Fut nou die bovenboei al. Dat gaat nog wel lastig. Hier zetten zij de draai in. Ze sturen wel betierd naar die tonnen, vind ik. Die nu zelf wel wat meer meters janken. Wat we de Lonneke en de vrije voeren wel dwansjurren. Die is zo krek wat mooier om die tonnen heen te komen. Die kont van die dageraad, die zaait nog wel aardig aan bij die boeiwaai. Ja, je ziet het inderdaad. Dan kan de Lonneke hem wat mooier aansnijden. Zullen zij ik wat minder last hebben van de dageraad. Ja, die doet het beide goed, hè? De vrije vogel en de Lonneke. Ja, dan hebben we een nieuwe koprenner hier in deze eigenlijk wedstrijd. fut, hè? Op deze beelden is het heel mooi zien. Wat de Lonneke nou wel goed heeft die bij die boei, dat het de dageraad verkeerd dien. En dit is meteen al het verschil. Nou, en dan zijn we nog geen 15 seconden verder. Nee, dan lezen zij al een knap stuk hoger dan de dageraad. Als je inderdaad precies was de size shoot. Die man er achteruit. En dit kan die beslissende momenten wijzen in zo'n wedstrijd. Je kan gewoon nergens een meter lezen letten. Nee, want nou het de dageraad zien positie alweer futje om vrij te draaien. Dat wordt alweer heel moeilijk. Ja, misschien dat ze de razen snel niet en hechten van het skip wel weer een beetje naar taffietsen kennen. Maar Als we hier de tonronding van de Alensjugge, plakje nummer 4. en het liep het echt, had ik dit zo shirt maat, hebben je wat zwarte strepen in het wetter. Ja. Dat betekent dat er toch ergens een zwart onder groen zit. Ja. We zullen inderdaad mooi de zwarte strepen om de tonnen heen gaan als een bochtje. Ja,
betekent dat het zwarte groen heeft. En dan komt de groen los en die komt omheen. En dan krijg je die donkere strepen hier in het wetter. Het is de vrije vogel die fut draait. En dat is denk ik slim. Want hij kan nou vrij fut. Dat die mannen van de Lonneke denken van ja, wij wachten deze kans even af. Want misschien krijgen we de dageraad te pakken. Dus die zal nooit nou mooi draaien. Nee, en dan zet hij inderdaad de aanval in. Hier hebben we de 3 haringen. Die giet hier als vijfde om de tonnen. Hier links in beeld zie ik de beelden aan boord van de 3 haringen. De fok wordt aanlutsen. Nou rent Liereman, die rent even naar het onderliek daar. Dat wordt weer wat strakker trokken. En eigenlijk wil je dat alle keer op maat hebben gelijk wanneer je om de tonnen heen komen. Als je nou in beeld trouwens wil dat de dageraad weer langzaam naar de lijn van de Lonneke tak roept. Nou, dan hebben we hier de 2 gebroeders. En dan ben die hier in het voor de Wieserak de Sinnekening voorbij ging. Dus kom op naar plakje nummer 6. En de boeironning die er achterom komt, dat wordt een interessante, denk ik. En dat Jerwal onder het gras. Ja, hier Want het is hier lissen ze. Het is de waaksdom die waarschijnlijk niet dat Remy de Boer er ertussen mooi. Maar de eenvoud. Maar die gaat dat wel proberen, lijkt het. En er is Ja. nog niet tussen. Ja, dan gaat de eenvoud hier ertussen. En dan scoot hij op naar plakje nummer 8. De waaksdom die het goed doet. En Sjö. Dit is de lege wand, denk ik. Oh, die heggeluk dat de waaksdom opsluitend zit onder Remy de Boer. Want ons zien ze waarschijnlijk oer de tonnen heen drukt. Ja, dan heb je toch iedere keer wel weer een beetje actie bij die beneden tonnen. Dus winnaar van Juster. De Ierts wel, met Koudem. De laatste groep liep ik wat iemand kort te druwen. Dus we hebben eigenlijk overal wel een... we nog strijden om alle plakjes. Het is de Ierts wel die hier Trodewien gaat. Bovenin in beeld zeggen we de Sinnekening die er bij wij draait. En het is ek, als je wel op je strek en trace beelden, dat het de vrije vogel is die we ronddraait is naar stuurboord. Die liep het een beetje meer hechter te zielen als de Lonneke en de dageraad. Dus die kun je wel eens even een onval op de kop dwan. Ze hebben wel iets minder gang, maar als ze maar die hichten die meters goed maken, dan kunnen ze hier wel eens heel dichtbij komen. Ja, we zien hier inderdaad de dageraad die alweer boppen de Lonneke is kropen. Hier hebben we de singelier. Pas op plakje nummer 12. Daar is ze nog steeds. En dan kom hier ik weer treien skippen naast elkaar richting de tonnen. Hier moet ik met een wachtje.
De breibek het je de binnenkant. Ik zal eerst omheen sturen. Dit hebben wel een god. Als je de Gerrit hier al omheen sturen. En die wordt dan volgen door de tijheften. En dan is alle 15 weer om deze beneden tonnen heen. Ja, en dan hebben we net een kort jaar, dus we zullen nog sowieso in ronde troszielen. En hier hebben we de dagen gehad. En zullen we daarnaast de vrije vogel hier nog in beeld verschijnen. Of hij ze deze onval pareert. Dan lijkt het al op. Deze de Lonneke die haast op dezelfde lijn zit. Wel wat futzakken naar achteren taat ten opzichte van de dageraad. En hoe komen die straks uit bij de vrije vogel? Ja, daar hebben we de vrije vogel. Door het kwadjipte net te zezen. Nee, dat is moeilijk te zien. De Lonneke heeft wel de bakbordpositie. Dus het lijkt erop dat de vrije vogel erachter deel gaat. En dan ben ze wel een stukje dichterbij kwam. Hierachter in beeld zien we de alen. Kunnen we een stukje heger opsturen. Ja, en dit heeft de vrije vogel ook heel slim dient. Ja? Dus dit onvaltje, zeg maar. He, ze zijn net maximaal trok in naar links. Dus ja, dit wie een kansje. En slag het net, dan wist altijd dat hij een plakje behaalt. Terwijl als ze helemaal naar links zien, wel helemaal die slag in maken, ja, dan hier het samen kennen dat als dat meer uitpakt, dat de alen en de 3 haringen er nou ja, sowieso dichter bij die in de buurt komen. Dus het is net slagen, maar het zij het wel knap dient. Dus we daar wel een skotje her en we zullen daar een paar reekploempjes terug het beeld gaan. Ja. Dan heeft ze tot de finish erin gegooid. Of ze het kanon testen in sleep. Of ze het kanon testen, dat kan ik nog. Ah, de knal bent toch wel een beetje hudder. Nou, dan maak je wel eens op voor de finish. En dan is het de dageraad die als je het tweede plakje voor Juster nou een 0,9 bijschreeuwen mooi. Ja, dan, dat is best genoeg. Moskou zei ik op in het klassement. Ja, wat is het volgens mij is het zo bij u dat bij de SKS dat de finish erin moet lezen voordat je het rak ingaat. Ja, hier is het zo dat je als je in het rak zit. Dus je we de dageraad mooi op de finish aangaan. Tussen het finishkip en ton nummer 1. Het finishkip maar de blauwe vlaggen erin. Ja, en dan pakken zij hier een mooi eerste plakje. ja, en dan kies ik maar lekker gevoel die wedstrijd van familie in natuurlijk. Ja, zal het nou liek het wel hele oren omstandigheden. Er wordt al klopt op het schip. En de jaren het gejuich en het schot. Ja, en dan mooi ruim wie we Leenstra hier het kanon nou zitten. Ja. Ja, want dat gaat om deze wedstrijd, hè? Net om een wedstrijd van familie. Nee, dat is de inheller van Hilpen. Ja, en dan nu een knap tweede plak van Juster. Winnen zij hier Joet op sleet. Ja, vader Wien heeft
Als je goede zaken dient en daarna consolideert. En het ben de snitsers met de Lonneke die op kop lijn, maar ik heel wie zullen wijzen, maar dit tweede plak. Ja, ik denk hebben ze alweer kloppen op het schip. Ja, en ik denk hebben we de blitzskip. Een mooi tweede plakje voor de Lonneke hier. En ik de Vrije Vogels wil blij wezen met deze uitslag. Hè? Voor het klassement super. Ja, want die zal hier de derde plak pakken en dan heeft hij elke dag nog op het podium staan. Ja. En dat zijn gewoon goede zaken voor het eindklassement. En ik hier ben ze beleerd. En dan hebben wij, ondanks dat we er even op wachten hebben, een mooie strijd, jongen. En dan zullen we vanmiddag nog een keer naar de C-klasse. Maar dan gaan we nou eerst weer naar Maaike. Rijn Wiebe Leenstra en Siebemanning winnen Joet de C-klasse bij Sleet. Mooi scootje de dageraad. Ja, een fantastische wedstrijd om te volgen. Mooi een soort strijd nevens mij. Wat het ik volgen het is Wietse Banstra en Frits Jansen. Welkom. Ja, het leek er heel lang op dat de Lonneke voorop leiden, of net Wietse? Ja, zeker. Wie super bij de start. De Trijeringen weer heel mooi bij de pin. Maar die makken een foutje daar bij de Oestag. En daar terug kon de Lonneke als eerste bij de Boppetonnen komen. Ik ken een historie met het skip, dus ik was wel eventjes enthousiast natuurlijk. Dit is ik al het waar voor het skipje. En toen vader Wien ging Rijn Wiebe Leenstra voorbij met de dageraad. Ja, dus op vader Wien koer hij wat sneller. Ja, en hier de goede kant iedere keer, denk ik. Lonneke wie wat te let, mooi verdedigen hier, wie een lied fout ziet, denk ik. En als redder ik de Vrije Vogel van Heus Nieuwenhuis, die koos mooi zijn eigen kant, de orenkant. En daar terug konden ze mooi zijn trein een beetje erin. Er waren wel aardig wat situaties in het begin van de wedstrijd Biggelix uit de start wij. Mooi de drie haringen. Wat gebeurde daar? Ja, ze starten bij de pin. En kost dat direct zien dat de Trijeringen een beetje leger stuurden. En het waaide ik nog net zo hut. Het wien het nou een beetje tanaam. Maar omdat ze wat leger stuurden, kwamen die skippen, de GM, tocht ik de boppen, die hielden nog rug van waaien, want die winnen op bakboord. Dus toen draaide Trijeringen, maar uit die stag, dan gaat die snelheid naar beneden ta. En toen moesten ze kiezen of we gaan er onderdel, of we draaien weer om. Nou ja, en als dan al geen gang heeft en dan moest toch weer draaien, ja, dan lijst heel al stil. En dan daar toch heeft het een beetje verschieten. Ja, ze willen dan nog maar nog 2 oren skippen. Koest ik zeggen dat hier ik wil een protest vragen voor Lutsenburg. Ja, ik weet net hoe volle les dat de GM er echt van hier misschien wel. Ja, de kist protesteren aan de orenkant. Ik denk dat de GM al die orenkant opwoer. Ze gingen vrij betiert hoe starten nou. En ze kwamen er goed uit. En ze hebben won. Dus ja, dan het protesteer ik net heel vol net nee. Toch kan het misschien wel wezen dat er wat meer protesteerd wordt van nou Joet. Want toen zei dus wezen, of Joet is je dan nou, Sleet, dat is ik wel Bijltjesdag. Bijltjesdag, ja, zo nemen wij het vroeger op een redbad. We winnen altijd extra op ons hoede. Dat op Sleet, dan binnen Peer al wat gramietig dat het net zo goed gaat als dat ze tochten dat het ging zo. En oren die gaan goed en die worden misschien wat gemakzuchtig of die denken dat ze alles kennen en overal wel van langs kennen en tussen kennen. Omdat het onnota alweer ze nog gunt is. En dan op Sleet, dan wordt even de rekening opmaken. En dan wij vernemen wel eens dat er dan wat meer protesteerd wordt. Ja, Bijltjesdag. Bijltjesdag. Ja, Tinkerom Joet dus. En er was net mooi een protestverliezen de tent in. Dat is nee, dat is ik net heel belangrijk. Nee, nou ben ik gelukkig vrij. Dus de tent in, dat werd een mooi feestje. Maar eerst met de vanzelfs nog zield worden en extra volk. Want de C en de B, die zielen Joet nog een wedstrijd. Die hebben onder het eind van de dag nog een inhaalwedstrijd. Ja, zeker. Dat zal ik net van. Ik ben natuurlijk A-klasse zielen. En dan, maar Lou komt mij te vervangen. Ja. We zullen het zo nog even houden in de wedstrijd in de Grutte A. Ik zal eerst even naar Frits Jansen. Een eigen gezicht hier bij IFK STV. Commentator dadelijk bij de B-klasse. Maar net een
vreemd gezicht in het scootjesielen. Want bekend van de SKS, IFKS en de stichting de Nijteam. Klopt. Ja, du hebt in alle klassen zielt Frits hier in de IFKS. Ja, ik ben ooit begonnen op een Raderhoek in de A-klasse. En daar ga ik hier niet zield. En vervolgens ben wij op een jonge Rijn in 2007 begonnen in de C-klasse. En van de C-klasse naar de A-klasse zield. Dus, en laatst jaar in de Lietse A zield op Klaverke. En in de SKS zield ik inderdaad... Vanuit 2014 heb ik het 10 hier op Huzum zield en laatst 2 hier op Hillemannen. Ja, dus bekend in het scootjesielen. Leuk dat zo het verslagwaars is of het commentariaans is bij de B-klasse. Heb je een beetje volgen de oude dagen? Zeker, op televisie kun je het hartstikke mooi volgen. En oude snijden op Starum gaan we even op de dik zitten. Ja, wat vies er van deze klasse ontnota? Want... volgens mij zit er heel veel strijd in, maar wat is die in de B-klasse? In de B-klasse. Ja, de B-klasse is altijd een hele mooie klasse. Er wordt altijd heel erg streden. Want daar zitten toch de degradanten in van de A-klasse, die zich elke keer hier weer willen presenteren om weer vooruit te komen. Maar diegenen die al hier in de B-klasse zitten, ja, zo had ik het vroeger ik altijd ervaren. Altijd een hudde strijd. Ja, wat valt hij dit hier op? Waar doet het goed? Ja, nou ja, dat we eigenlijk wel te verwachten dat de Engelsman erbij ziet en de Lietse ik. Trijge Broeders valt tot op heden een beetje aan van Ager van der Hoef. Ja. Maar nee, voor de rest wordt het mooi zield. Ja, dan wat verwachten ze nog van Eger van der Hoef? Kun je nog een beetje erbij komen, Tinkst? Ja, je kent net in een glazen bosje, maar ik hoop wel dat ze er wat bij komen. Want het is natuurlijk een skipje wat er wel bij jet. Ja, is het ik beter nou hier bijvoorbeeld op een sletten maar als op de IJsselmaar varen? Of maakt ze dadelijk bij Lemmer weer meer komens? Nou, de sletten maar is wel een skipje wat wel een wetter wat het skipje leidt. In plaats van die grote golven. En op een Lemmer, daar dorst ik altijd wel heel erg goed. Dus wat dat dan gaat... denk ik nog wel dat ze wat klimmen in het klassement. Ja, er is nog van alles mogelijk. Het is dan wel bijltjesdag, maar er kan nog van alles gebeuren. Zeker. Dus we wachten het lekker hoor. En ik zou zeggen, een soort succes en geniet er ik vooral van. Ja. Wietse Banstra, du bent adviseur op een vrouwenjantje in de Grutte A-klasse. Je hebben 2 prachtige eerste dagen gewoon. Juster hem ik fantastisch zield, geen podium. Hoe heeft het zelf beleven die wedstrijd van Juster? Ja, nou ja, de druk stiert er wel op natuurlijk, als het 2 keer zo goed gaat. En we zeggen wel dat bij het startskip de start weer, maar er werd ik super druk. Dus wij dachten van nou, we gaan een krek een beetje eronder. Dat slag wel aardig, Redbad wie nog Bobpuus die hier nog krek wat beter eens voor elkaar. Maar we wienen dwaande om langzaam weer wat hichten en snelheid te pakken. En op dat moment knapte het fokkerblok. Ach. Ja. Maar gelukkig hebben we een soort handige meisje aan boord. Franke, Tiegertank, ken ik wel eens vervlokken om hoeveel bier had te drinken. Maar hij hier het nou heel snel regelt alle keer. Dus hup, de fok weer omheen. En toen gingen we zielen. Maar toen we in de ene laatste makken we die een valse start. Daar konden we nog krek voor. Ja, en toen begon de inhaalrace. En dat was echt net makkelijk, hè, want ze zielen alle keer goed hierna. Maar het schip rint ik wel goed. Dus hier tactisch ik net zo vol in. Maar gelukkig toch de handling, toch de wienskiftingen, konden we wat tussenslagjes doen. En ben we toch nog slecht te winnen. Ja, keurig. Ik jij wel eens, het kan altijd gebeuren dat er wat gebeurt met je materiaal. Hè? Maar nou, wie Sjoerd toch best wel kritisch, Juster. Die zei, ja, als je in de Grutte A zielst, of sowieso scootjes zielst, dan is de hele IR-werkers die eruit ta, dan moet dat materiaal toch eigenlijk wel goed wezen. Is dat er mij in is, of ja, kan dat gewoon gebeuren? Ja, dat Sjoerd zien spreken, ik ben nog langer mooi hem. Maar hij heeft wel gelijk natuurlijk. En toch gebeurt het. En nou ik wat er bad is, we snappen het ik net. Het is ik net op een las of zo, dat de las verkeerd weer. Nee. Het is gewoon verkeerd gegaan. Grutte Pier hier op Starum dat de nok kapot ging. Ja, dingen gebeuren. Ja. Er komen grutte krachten op, zeker Juster, mooi die wien. Is het net altijd aan de boetekant Sjenik, hè? Soms is er ook wel in het houtwerk of zo was net Sjenk is of een bout misschien die het van binnen verrust is. Ja, dus dan kist alles wel controleren, maar ik voorkomen kan nooit helendal. Precies. Ja. Het gebeurt gewoon, het jet erbij. Ja. Probeer het te voorkomen, maar
ja, maakt het ik wel weer spannend natuurlijk. Absoluut, ja. En dan maakt het altijd komisch, want je weet er nooit wat er bij een hoor gebeurt. Het is altijd vooral zelf ziel en blauwen. Ik heb nog een vraag, want we hebben wel zo nou en dan even een sjoggersvraag. Als je nou iets vreetje willen onder de commentatoren, stel dan vooral een vraag onderin in de reacties. En waar weet komt die wel voorbij? We hebben nou de vraag, we sjoggen heel iets meer zielers en dan vooral bij Vaderwien. Zwurmeesken die voor de wien een stok omhoog horen. Ja, ik denk dan vroeger hier een sigaretje of een wierookje wat omhoog houden. Oerdenbouten. Ja, waarvoor is dat, Wietse? Ja, zeker dat het wat lichter waar is, dan kiest net goed on de golfjes of aan de vlaggen of aan het zaalsje en waar de wienwaai komt. Maar er was wel dat als de wien komt, dat het zeil dan goed stiert. Dus met dat stokje, met een cassetteband, videoband, de havenzangers, die hingen we dan in je stokje. En dan kiest toch zien waar de wien waai komt. En ik bepalen als de wien van de verkeerde kant komt, dat we misschien toch wat gijpen moeten. Ja. Ja, of dat er je rug van achter komt, dat hij nog verder uit moet. Dat ze hudden met de druk, het chin die giek on, dat de scoort nog verder uit moet. Dat viel net, dat kist net chin. De wimpel die hing het ik naar beneden. De vlaggen verderop, die jouwen misschien wel hele oren wien dan bij die aan boord. Ja. En daarom hebben we dat stokje om dan precies heel exact te zien hoe de wien erin komt. Maar een vlag in het wand is dan ik de zwier? Ja. Het moet echt zo tin mogelijk wezen. Dus ja, havenzangers of videobanden. Of, Ja, dat kan wel. Ja. Want ja, heeft ik wel eens bij Zielen een telltale, een tritsje in het zeil hingen. Ja. Dat mooi net? Nee, dat mooi net. En in het wand mooi ik alleen nog maar een vlag. Maar een vlag is ik wat zwidder, hè? Dat just ik minder goed. En we duchten dan een stok, omdat het dan krek wat heger. Hè? Dan heeft net dat effect van het skip of van die eigen regen. Dus maar dat stokje is het nog beter zien, heeft nog meer vrije wien. Je moet creatief maar de regels om. Goed lezen en dan kind dit wel. Er binnen een soort regels. Maar we gaan hier goed mee om. Ja, zo is het. Dit mooi. En Els ducht het. En het is ik voor Els gelijk nou om dit zat te doen. En de een doet een checkje, de oor doet een doerenbout of hier ook. Wij hebben een stokje. De havenmansjes bij... Bellenblaas is nog 14, Mike. Bellenblaas, ken ik nog. Ik wil bellenblazen, hoor. Hier heel hier nog het bellenblazen en dan kost ik een feestje bij hem aan boord. De havenmansjes, bellenblaas, sigaretje erbij. Ingridfeest, het is goed. Mooi, ja. De B-klasse dadelijk. Dan wil ik nog graag van die weten wat de favoriet is. Misschien hebben we het al... Ik hoop toch echt Egen van der Hoef. Die het zo'n mooi vastseizoen hoor. En inderdaad, wat Frits al zei, wat onjippe wetter. Het is een heel mooi farmskip. Die moet nou wel een keer het goed waan, vind ik. Nou, ik ben benijd. Ze binnen lekker rond inzien. Volgens mij wordt de baan er nog wat inline. Wat verwachten ze, Wietse? Welke baan krijgen we? Ik ken net in Saskia haar hollesje, maar ik hoop dat we weer een gate hebben. Want er zit tactisch meer in. Begreep dat de wien misschien nog een beetje draait. Dat ze dan leveren de Trijhoek Frikandel, de Olympische baan duggen. Ja. Maar ik hoop voor de Sielers en voor Ruus dat er een gate in komt. Nou, we wachten het al. Je me aan en zullen het vertellen. Ik wens je hem heel soort willen en geniet van deze wedstrijd hier op een sletten maar. Die fjouwer van de IFKS. Je zult dadelijk naar de B-klasse. IFKS TV wordt mooi mogelijk maken door hoofdsponsor Dauma Staal en Fischer Edelstaal en door ondersteunende partners en sponsoren. Bouwen! Ja, dat. Bouwen. Wij bouwen. Zo bouwen wij woningen, kantoren, bruggen, fabrieken en scholen. We onderhouden en verbouwen. We restaureren en renoveren. En dat allemaal op een duurzame manier. Kortom, we geven letterlijk onderdak aan alle facetten van de bouw. Wij zijn Friso Bouwgroep.
Persoonlijk contact staat bij ons voorop. Vrijblijvende offerte laten maken of zelf inspiratie opdoen in onze showroom. Alles op het gebied van kunststof onder één dak. Alles wordt vakkundig geplaatst door echte vakmensen. Dakkapellen, kantoorramen, boeidelen, ramen en kozijnen, dorpels, prachtige deuren en goed deurbeslag. Vensterbanken, schuifpuien, kortom, deze toppers leveren duurzame kunststof voor jou. IDEMA, duurzaamheid uit Roerij. www.idema.nl. Grutsk. Wij zijn trots op ieder project. En het gaat ons niet alleen maar om het eindresultaat, maar ook de weg ernaartoe. Immers, om een droom tot leven te laten komen, moet je het zelf aanpakken. Op je eigen manier. Bij Kooi wachten we niet af. We willen de kartrekker zijn, ook in duurzaamheid. Want beveiligen is meer dan opletten. Het is verantwoordelijkheid nemen voor mensen, voor morgen. Het Kooistadion deed het voor. En voor iedereen die volgt, is de lat hoger gelegd. Kooi. Rest assured for a secure and sustainable future. Op zoek naar de scheepswerf van Noord-Nederland? Welkom bij Multiship Holland. Vanuit Harlingen verzorgen we onderhoud, reparaties, refits, straalwerk en coatings voor een breed scala aan schepen. Van robuuste werkschepen tot exclusieve jachten. Dankzij onze moderne faciliteiten en een hefcapaciteit tot 100 ton kunnen we snel schakelen en efficiënt werken. Heeft uw schip vakmanschap nodig? Neem vandaag nog contact op of ontdek wat wij voor u kunnen betekenen via multishipholland.nl. Slimme water- en funderingswerken. Daar ligt de kracht van Stienstra en Van der Wal. Met vakmanschap en toewijding bouwen we op en rond het water. Van steigers en damwanden, bruggen en tijdelijke voorzieningen. Wij houden van een uitdaging en denken in oplossingen. Dit heeft geleid tot onze eigen innovaties. Onder andere op het gebied van ankers, trillingsvrij aanbrengen van damwanden, funderingen en onderwaterverankering. Specialist in water- en funderingswerken. Vandaag en morgen. IFKS TV wordt mooi mogelijk maken door hoofdsponsor Dauma Staal en Fischer Edelstaal en door ondersteunende partners en sponsoren. Goeiemorgen, harkers en sjoggers bij de B-klasse van de IFKS. We binnen Joert op Sleert, de Slettemer Mar. En de Bachse Us werd een hele mooie wedstrijd. De Wien is een beetje onhelle, zo'n de C-klasse van de morgen. En we zitten al in de startprocedure. We hebben Joert een Olympische baan bij een mooie krijgt 12. Misschien gaat hij naar het rijden, misschien wat romje in de Wien. En een Olympische baan, die zullen we bakbord om zielen. Dat is gewoon de rode vlag die wappert. Verder hebben we de Japanner, de giel mooi zwarte vlag. Dat is het 1 minutenschot. We hebben nog 1 minuut voordat we starten zullen. En de eerste scootjes die binnen al naar bakbord. Goeng. Hier is het spannend, want de Lietse Lies die moet toch ree om hier bij de pin je rug zonder in beeld op tiert op gang te wijzen. In het midden de Grutte Geert, het felgroene skip, die nog gang maakt ze zil. Ze zitten allemaal nog aardig onder de linie. Oeh, de Van Rugs komt ook nog de 3D. Zul je het gatsje vinden? Ik denk dat dat dreig werd voor hun. Bij de startskip juist Eger van der Hoef. Ja. Nou, Gerrit, de Vries. En die heeft mooi. Die heeft een mooi gatsie onder hem, hè? Ja. En dat weer het startskip. Ze binnen los. Hier hebben we nog een schot. Nee, het is een scanner line.
Ze kennen alle keer over de line. Maar hieronder werd het dreig voor de Lietse Lies van Jochem Tadema. Ken niet om die pinnen heen. Normaal kan een scootje ongeveer 44 graden in de windzielen. Maar met lichter waren wordt het soms wat minder. En je hebt hier wat minder zwet. En dat is juist dat ik de Engelsman. Ja, die giet mijn gangen in misschien wel. Oeh, rekkert die de tonnen. Ja. Lietse Lies rekkert de tonnen. Oeh, dat is sneu. Ja. Dus juist ik de trein dwarpen die helemaal in de tweede linie leidt. Ja, de treddeline zelfs. Hoe is het je boord? Met een Gatsifine. Samen met Willem. Willem Kramer van de Dokkum. Juste ging hier nog om. Maar mooi dat ze er weer bij binnen. En soms dit had ik wel wat mooi een bemanning. Hè? Dat het dan heel min giert, dat de oren daaien, dat ze er opeens weer goed bij binnen. Maar vooralsnog liep het nog net zo. Hieronder in beeld zien we de broers Heerskop, Orne en Wietse. Zij heeft hier mooi varkor, maar ze sturen wel wat leger als de skippen die wat meer bovenop zitten. Misschien draait de wien wat. En dan is hij nou ongunstig voor bakboord, maar dat kan ik betekenen niet dat hij dan gunstig voor stuurboord komt. Dan kennen ze er dan van langs. Dat is nou het speeltje. Er was dan aan de ene kant heeg, zodat ze voor langs kist. En aan de andere kant was het hut om een beetje een afstandje te maken. Maar de rest van de vloot, dat liep het nou ook te gebeuren. Hier, rug onderin. Orne Heerskop, maar de Engelsman. De Boppe, Skuun Boppe, het Griene Skip. Wietse Heerskop, zijn broer. Maar de Grutte Geert. Die maakt het nou ook gang. Wat zullen ze bij de Lietse Lies behalen? Oh. Mag ze kennen. Ja, hoe 4 dat ze erachter zitten. En hij is nog steeds last, hè? Maar dat ligt er waar. Hij is nog steeds last van die skippen der Boppen. En er is nog een die daar draait. De Ilkje. Huh? Dacht hij dan dat hij te betierd weer misschien? Dat hij nou, of had hij een fout maken? Dat er een protest is. Dat zou best kennen. Dat hij een rondje draait. Die giet ik op nee. Ik denk dat er wat vervallen is. Het wie ik drok daar bij het stadskip. Misschien had hij een foutje maken. Hij denkt, het is Bijltjesdag. De wedstrijd duurt nog lang. We draaien nou een rondje. Dan ben we weer vrij. Dan nemen we eens verlies. En dat is juist nou al de vastsprong van de Engelsman. Ja. Hij gaat nou al voor het hele Fieldel. Oh. Dat is geniertje daar aan boord nou, hè? Als dat hele veld daaronder die shust. Dat is mooi. Ja, Wietse draait ik al. Dan stelt ik net lang durrie of het skip daarachter. De skeerkel die giet ik rij. Of kan hij nog net voor de Gallemedamme del. De Westerwind die probeert het helemaal bij de geul. Ja, dat is ik wel nieuwsgierig om te zien. Want er wel iets leger. De snelheid is ongeveer gelijk. Ja. Maar als er wie nog een beetje rommelt, dan heeft hij een binnenbochtje. Ja. We zitten hier aan boord van de Treie Dwarpen. En we zien hier een heel mooi beeld van twee kerels die aan het onderliek loeken. En het idee daarvan is, als het wat minder waait, dan was er wat meer bolling. Dan is er een beetje meer versnelling, een beetje meer acceleratie. En als dan wat meer hichte houden was, of als het al op gang bist, dan loeken ze wat om. Dan loeken ze een beetje jongen, hè. En dat is bij de SKS heeft er een liedje voor. Dan zit er ik gewoon in fulltime te draaien. Dus heb je er al een beetje mee? Ja. Onder een koffiemolen. Maar bij de IFK's met het op een hoorn gebeuren. En met het mooi blokken. En dat vind ik wel grappig, Frits, om dat dan te zien. Dan durft ze wel een soort met dat onderliek, maar mij de scoort net zo vol. Volgens mij is net zo liekevolle, maar die scoort als mooi het onderliek. Ja, en de hals. Ja, dat zus ik meer bij de SK's. Dat recht hier bij de hals continu een beetje de mooi bad. Om maar de juiste bolling
te hebben. En dan ben je op zoek naar hichte of dan ben je op zoek naar snelheid. Een beetje losser is vaak een beetje sneller, maar wat minder hichte. Maar dan maar die lompe bakken, die scootjes, moest toch eerst de gang hebben. Zeker mooi dit waar. Houd hem op gang en dan pas kies hichte zielen. En als er een beetje mij bjattest, dan zorg ik dat die hele bolling verskoot in het zeil. Ja, dat maakt het ik nog goed. Hè? En als het perfect in balans heeft, dan giest het hust. En nou lijkt het erop dat ohne heerskop en de Grutte Geert, dat die aan die kant van het veld toch wat heger sturen kunnen dan de westenwind of de skippen die jij dan naast je op het klap bent. En lijkt het nou ook wat meer wind te staan, daar boppenin. Nou, dit wordt onbedriegen. Naar de eerste tonne. Dat is Jen wel. Ja. Want de westenwind mag toch helemaal de klap meidje horen raakwoord. Ja. Richting de tonnen. Ja. Terwijl de Engelsman mooi op koers leidt. Mm-hmm. Al die skippen boppen in het veld. En dan liep het liek als juster toen de Engelsman ik al won. Dat hij weer als eerste bij de bovenste tonnen kon zo. Maar dit keer zit hij zijn broer op het vinkertouw. Het liep het krek of dat Eeltje 2 de trek en trace op de boei de stadpinnen prikt had. Maar we kennen hier al je ervan van gewissen dat Eeltje 2 gewoon mij zielt en net bij de pinnen leidt. Hier hebben we het Zwarte Wief. En jammer genoeg, wij net de Treigerbroeders die er echt goed bij zit. Ik hoop dat ze nog een beetje vrije wien houden voor hun. Ze sturen op dit stuit ik een beetje heger dan de scootjes die heger oplezen. Mm-hmm. En als je hem goed opletten, nou, dat valt mooi bij de Engelsman. Maar omdat het hier wat ondieper is op de Slettemermark, gaan de skippen ik wat meer dwars uit. Ze driften wat meer. Dus het is dreger om in te schatten wanneer als de ton al onkist. Daar moet je rekening mee houden. En het westrog, dat gaat net hut. Nou, dit doet Onne heel mooi, hè. De binder. Ja. Mooie ronding. Fok mooi strak. Fok bakloeken. Even dat kopje. Mooi helpen. En dan gaan we nu naar de Romwiense tonnen. Bij die tonnen wordt de gijpt. Naar Stjurbota. Dan hebben we een driehoekje vinden. Bij de ondertonnen gaan we weer cruisen. Het cruisrak in. Om vervolgens direct naar die ondertonnen te gaan. En plat voor het lapje. Dus eerst ik mooi dat ze mooi met de fok terugzielden, hè? Hij klapperde maar heel even. Ja. En vandaag de bolling weer in het zeil. Lietsknikje erop. Perfecte handeling. Ja. Zo min mogelijk klapperen. Klapperen, dat remt. Sjen of we hier weer een mooie oestag sjen kennen. Het is bij Wietsen natuurlijk ook altijd wel goed te regelen. Maar toch wat minder bak, hè? Ja, als je hem. Denk je het er ook al. Mooi strak om het tonnen. Zwarte Wief heeft hem een beetje oorzield, lijkt het. En dan maakt hij. Je had hij toch wat meer de koers van de skekel om het tussen te draaien. Dat zult de skekel nou ik dwan, lijkt het. Ja, dit wordt een mooie situatie. Ja. Ik denk wel dat ze het opredden. Ik denk het ik. Als het Zwarte Wief rom omheen gaat, dan behouden ze hun snelheid. Ja. Terwijl de skekel toch wel een beetje die snelheid aanneemt. Ja. Dan hier het Zwarte Wief wat jeder oerstag met gaan. Dan hier is het gat dichtgooien van de skekel. Maar nu kan de skekel er prima tussen terug. En nu kunnen we zien. Dit is een dreig rak altijd, hè Frits? Heel wien. Ja, dan was hier heen geweest om vrije wind te hebben. Maar dan was ik weer binnenst wezen bij de Kijptonnen. Om daar als eerste omheen te gaan.
Het is nou ik aan de fokkenist om die snelheid in het skip te houden. Ja. Vaak juist dat er even een liet boomke in de fok komt. Liet zwaarboomke. Zodat de lozing van de fok optimaal blijft. Hey, dit is hier een tip, Frits. Ja, hier hebben we het van met Joer gaan. Toch nog 5e. Keurig. Keurig. Nou, dat lijkt het er wel. Beter als Juster. Hoe is het 12e? Alle skippen winnen ik op het tiert het wetter op om te trainen. Zwolle Els hier een mooi resultaat deel zetten. Om positief die feesttent in te gaan van u. Altijd grut feest, hè, Frits? Het is een prachtig feest altijd. Het is een van de grootste feesten van de hele IFKS. En dus juist vaak de zielers die staan altijd boeten te praten. En de oren meesten die komen, die juist altijd in de feesttent staan. Behalve als er bepaalde versjes draait worden. Dan gaan al die roegerskoetsjes zielers naar binnen ta. Liquido narcotic. Hè? Dan gaan ze allemaal los, die scooters zielers. De Gerrit de Vries zit er ook wel aardig bij op een 8e plak. Nou, die matte ik nog wel een beetje wat van om in het klassement nog weer wat naar boven te zien. Want die staan nou helemaal laatste. Dus nou eindelijk bij de eerste 10. Ja. En dat geldt eigenlijk voor Daan van der Meer, ik bij de westenwind. Die zesde moet pas helemaal onderal. Langs het kanaal. Zielen en hij zit nou toch in het middenveld. Dat wie net de slag, hè? Nee, wie net een goede slag. Blauwhuis. En dan de Treije Dwarpen uit Ichtenbregen. En het de Vries. Daar heb ik meer van verwachten. Hè, dat wie ik wel een kandidaat voor het podium. Zeker dat wat hudden waaiden. Oeh. Nou komen toch twee voormalige A-skippen. Jeroen in het achterveld van de B. Natuurlijk liet verlies even dat malheur bij de bobberste pinnen. Ja, bij het Pinhoin. Ja. Want ze krijgt net bij de stad Helje gewoon. Hier ben we weer aan boord bij de Trijdwarpen. Ja. En nu krijgen we dat speeltje weer. Hè. Ze willen dus heeg houden om vrije wind te hebben. En ze willen de binnenkant verdedigen om romte bij die kijptonnen te krijgen. En Eckert, de mooie de Roos en van der Meijden van de Eeltje 2. Komt nou eindelijk bij de boei. Terwijl de Engelsman alweer bij de volgende boei is. Ja, de kijptonnen. Er zit alweer een heel raak tussen. De eerste en de laatste. En een flink gat. En net, hè, als er echt een plat voor het lab echt vaderwien zielst, dan was het nog oudek toch die oren skippen. Ja. En nu is het rommenwien. En dan vaast elke keer naar je wien in. Ja. En kist het moeilijker oudekt worden. Dus als het dan eerst is, dan kist ik een beetje erin vaak. Nou, dat zal feest worden. Dat staat toch hier bij de familie Heerschop. 1 en 2. Ze zijn normaal al aardig goed in feest vieren. Als dan hier op sleert zo goed zielst,
dan gaat heel het dak eruit, denk ik. Het is wel een familiefeestje inderdaad, zo. Maar de heerskop een faraon. Ja. En ik Willem Kramer is nou om de eerste bopperste tonnen heen. Ik denk dat dit nog wel spannend wordt, Frits. Ik denk dat je aardig wat likwaardige skippen bij elkaar zitten. Die nog aardig wat strijden zullen. Ik denk dat de eerste 2 die zullen er wel uitrennen. Maar de Nooi, Regen van der Hoef, de Skeerkel en het Zwarte Wief, die zullen heel graag hier een prijsje pakken willen. Dan zegt nou wel dat het Zwarte Wief dus harder roemt dan de Skeerkels. Maar ja, de Skeerkel is binnen het skip. Dus ik kan daar mooi tussen draaien. En waar ik van profiteert, dat is Eger. Is misschien Eger. Maar het hing er van nou, want het Zwarte Wief nog heel hard omheen stuurt. Dat er. En in een zone bloed. Nou, nee, er is gewoon een gat. En ze gooien het net dicht. Misschien looit de Eger ik wel tussen. En dan mocht het al een keer gewoon. En achter Eger zit Bas Krom. Bas Krom wie van de morgen al beteerd aan het inzielen. Mooie boetens verlaatster. Niet van de jongste, toch, Frits? Dat is een van de jongste in de IFK's inderdaad. 28. 28? Nooitje 28. Ja, is 28 ook. En wat is de jongste? Is dat net de Roerdomp? Die krijgt toch de Talema schoeners? De Roerdomp, dat is inderdaad de jongste die in de vracht nog, voor de vracht nog bouwd is. Ah, ja. En dan ben daarna nog wel een paar scootjes bouwd. In die 80. Maar die ben puur voor de recreatie bouwd. En de Roerdomp is inderdaad voor de vracht het laatste scootje wat bouwd is. Ja, ik daar nou een fluitje. Dus ik ga het net uit. Nee. Ik zie geen fluitje. Nee. En ik in een situatie waar de umpire wat zit koer. Nee. Maar het is wel belangrijk natuurlijk hè, dat we goed letten op uw skippen. Hè? Dat vind je toch ook heel belangrijk, toch? Ja, het is cultureel erfgoed, de scootjes. En daar moest goed verzwaren. Ja. Kijk, als een monumentaal gebouw. Daar zwaar je meestal niet goed voor dat het een beetje in stand bloot. Ja. En we zielen de wedstrijden mooi om die oude skippen te bewaren. En wat daarop tasje is Robin van de Commissie Technische Zaken. En daar hebben we een filmpje van. Robin Hoekstra, voorzitter Technische Commissie van de IFK's. Ja, dus zo is het al, Technische Commissie. Wat betekent dat nou? Nou, wat wij doen is, wij houden toezicht op het eerlijk en het veilig zeilen gedurende de weken. Dat is onze taak eigenlijk. Ja, en nou van de morgen zie ik op de socials koffie voorbij komen, mooi iets van een bingo-rad. Ik ben toch wel heel nieuwsgierig. Ben je nou echt on bingo geweest of hoe zit dat? Ja. Nou ja, we hebben nou wat nieuwe mensen in onze technische commissie. En wij moeten natuurlijk scootjes selecteren die we controleren na de wedstrijd. En dat proberen we eigenlijk zo eerlijk mogelijk te doen. En daarvoor hebben wij bedacht van ja, wat kunnen we doen? We kunnen een dartpieltje gooien, maar we kunnen ook elke dag de nummers 1 en 4 pakken of zo. Dus zijn we van nou, lever het nou gewoon echt. Dus helemaal transparant on het lot oerlitten. Dus we bingoen maar met een bakje koffie. En dan wordt bepaald welke scootjes er keurd worden na de afloop van de wedstrijd. Dus zo doen we dat. Ja, fantastisch. En de scootjes die komen hier nooit daar. Hoe gaat dat? Kan je er wat over vertellen? Ja, daar is een procedure voor. Dus wij gaan met de rip naar de finish ta. Dan wordt er, nadat het betreffende scootje finish is, wordt er signed. Dat wordt maar een gloedsignaal die en maar een boert. En dat boert, daar zit hun stapnummer op. En maar een speciale vlaggen, dat is de F-vlaggen, die hangt hier bij in het land. Dat is een rode ruut. En dan weten ze dus dat ze hier wezen moeten en dat zij aan de beurt binnen voor de controle. Ja, precies. En binnen er wel eens mensen die het net zo leuk vinden dat ze langskomen met het?
Nou ja, het is wat minder leuk als er dingen voelen worden die net overeenkomen. Dan is het vervelend, want dat kan gevolgen hebben. Maar over het algemeen vindt iedereen het wel heel positief. Want iedereen doet mij, zo wil ik dat iedereen ik eerlijk mij doet. En zo weet ik dat wij dat op tas juggen. Dus het is belangrijk voor een eerlijke competitie dat het toezicht is. En dat doen wij. Dus over het algemeen ben mensen er heel positief voor. Maar als we iets vinden bij hun scootje, dan vindt het vaak een beetje oors. Ja. Maar goed, dat jet erbij. Ja, en ik wil heel logisch, denk ik. En als we het nou een beetje meer over die zelf hebben, hoe ziet Sandai verdijden nou uit? Nou ja, wij verblijven hier onboord. Dus wij zijn de hele week mee. Eigenlijk krijgen ze een scootje bemanning. Wij gaan ik van plak naar plak. Wij beginnen maas net heel betiet, dat hoeft net. Want wij in principe moeten bij de finish van de eerste van de C-klasse met wij paraat wezen. Dus we beginnen vaak een uur van de ochtend en dan doen we onze bingo met een kopje koffie. Vervolgens zie ik wij een plakje een beetje bij de finishkip in de buurt. Dat lezen we nou ik. Zodat de scootjes dus makkelijk vinden kunnen. En dan bereiden we eens voor. De scootjes die we selecteerd hebben, doen we al een stukje voorwerk voor. Dan kun je zien welke zuilen dat ze opdoen hebben, welke nummers erbij hebben. Dat ik combinaties binnen die net maaien bijvoorbeeld. Aantal bemanningsleden wat ze opdoen hebben, dat soort dingen bereiden we al hier al voor. Dus de controleformulieren bereiden we voor. En nou ja, dan is het wachten tot de eerste scootjes finishen binnen en dan begint ons werk. En zo doen we gedurende de dag dus 4 klassen. Dus de C, B en de A. En de Lietse klasse de A-Liets. Dus we hebben 4 klassen. Van elke klasse doen we 2 scootjes. Dus totaal 8 controles op een dag. Ja, dat klinkt een heel soort. Je bent wel bezig op een dag, heb ik zo het idee. Wat vind je nou het allerleukst aan die taak? Ja, het allerleukste is toch wel het contact met de bemanningen bij de scootjes. Wij zien natuurlijk heel soort scootjes en bemanningen en we binnen ik even aan boord en dat is wel leuk. Dan bouwt ze wel echt een baan op met een heel soort meesken. Dus de meesken ben het leukst. Het vrijwilligerswerk is leuk. Deze week is gewoon hartstikke leuk en daardoor wordt voor. Dat is een hele mooie uitsluiter. Dankjewel. En heel veel succes deze week bij de IFKS. Dankjewel. Ja, Robin Hoekstra. Mooi dat hij er is. Hij doet het ik voor zijn beroep, skepen, karren. En daar ben we. Wie is mooi? Want zonder een strenge commissie technische zaken gaan alle skippers oer de ronde hinnen, ben ik bang. Het is een saaie race, ons in het voorheen. Ohne heerskop luidt er 4 uit. Daarachter zijn broer Wietse heerskop, maar de grote Geert. Maar dan? Daarachter, daar gebeurt van alles. Hier is het Zwarte Wief. Die heeft in het Vaderwiese rak de skeerkel inhellen. Hij leidt nou binnenst. En mooi als eerste om die ondertonnen heen. Dan moeten die scoortemannen loeken om het leven. Die met de 20 meter touw binnenhellen in no time. En zorg je dat zo heeg mogelijk weer uitkomst van het onderwijsrak. En dan... En dat is juist Eger nou. Ja, Eger. Die leidt ik binnenst. Die pakt de skeerkel ik. Die giet ik over de skeerkel heen. En dan moeten ze zorgen dat ze heeg genoeg binnen. Want die wien van het Zwarte Wief, het eerste skip, hier een tredde positie. Hier links in beeld, die wien die boegt een beetje aan. En dat kan in de fok van de Trijgenbroeders komen, maar de witte zaal. Dus juist de fok, ik kan een lietsbietje killen, maar ze sturen weer een beetje uit, zo wollen zo heeg mogelijk. Ja. En dan de skeerkel, die heeft een beetje meer gang. Die fok klappert ik een lietsbietje. En dan probeert... Ja, dan zie ik het ik heger uit te komen. Ze willen alle zo heeg mogelijk, want hij is de skienste wien. Het Zwarte Wief, rugs van de witte zaal. Die jouwt hem een beetje del. En maakt het een beetje gang. En dan komt er een beetje een gat. En daardoor kan Eger het weer langer volhouden. De skeerkel die leidt er echt heel dichtbij. Die heeft er een botlast van. En daarachter... De verwisseling. De verwisseling. En kniepen. High mode sissen ze wel. En ja, ik zou dan sissen. Een peer van die skippen. Die zouden dan wel happy to go wezen. Om oorstag te gaan. De gouden madame beziekt het ik. Ze houden het allemaal vol. Frits, ze willen alle keer die hoeken in. Ze denken dat er wie verder om je zil. Maar hier met de eerste wijs, hè? Er is geen die even een tussenklap maakt. Nee. Ik denk dat het wel uit kan. Want de best traag, hè? De kist heeg sturen, maar dan giest trager. De kist ik del sturen, dan best sneller, maar dan maakt het meer meters. En dan probeert het optimum, de max VMG, nemen we dat. Velocity met gut, die moeten optimaal wezen. Dus juist nou ik de skeerkel, Wietse, die wat vallen,
Die had Ja. eerst van Ja. de scootjes farm. Zeker, maar dat ligt er waar, hè. Weieren, zag je twa. Of die een hele horen koers beziekerd. Nou, maar misschien had jouw team wel een beetje meer del, zodat hij dan reken. En dan is hij bakboord. Ja, hij beziekerd natuurlijk wat om vrije wind te krijgen. Ja. En uit die smargenwind te komen. Hier de verwisseling. Ja, ze willen alle keer zo heeg mogelijk. Misschien kunnen we die beelden van de drone nog eventjes weer omhellen, want dan sjuchen we het kruisrak. Ja, daar is de eerste al, Regung. Ja. En dan gaat Jelle ik. Ja, die zil verdedig je. En de verwisseling Bas Krom gaat Ja. vandaag mij. En nou hebben ze alle keer vrije wien. En just nou de koprenners. Wietse heerskop, het tweede skip. Nee, is Eger. Eger van de Hoef. Oh ja, Die ja, zit nou. Ja, want de Bobbenin komt nou de Engelsman. Ja. Beeld. Dit is een tactisch kaakspul op het wetter. Het is het werkje, het loeken onthouden. Maar het is ik nooit denken. Vrije wien houden. Het skip op gang houden. Vrije wien. En de juiste kant op zien. En dat zijn alle keer afwegingen, alle keer risicoanalyses die steeds maatje must. Zeg je de winnaars van Auroene Jere in 2024 nog de Utentus, die er nou niet meer. In 24 de Waakstom van Ulberswaga, de Sieleno de Warkemers mooi. En in 23 de Raderroek van Simon Kalsbeek. Daar is er ook nog op zielt, Frits, de Raderroek. Daar ben ik ooit op begonnen. En Simon, wie toen onze vakkenist. En hij het Michiel, die wie de skipper. En ik zit bij Simon als varhouder. Dat is een mooie titel aan daar. Ja, dat weer een mooie tier. Dat is zeker een mooie opmaat naar het avontuur wat we daarna kregen met de jonge Rijn. Ja. Skip die we als recreatieschip kocht hier. En verbouwd tot wedstrijdskip. Dat is nou de Iertswel, hè? Dat is nou de Iertswel. En het mooie van de Iertswel nou is dat de skipper van Noof, Sibren Gossen van de Velde, dat wie toen onze Ranja, die jongen, ja. nog een mandje van amper 12 hier. En ja, die is nou skipper. Ja. Zak kent rennen. Ja, grappig. Ja, leuk. Zak in het rennen. En Juste wie natuurlijk voor de Iertswel een hartstikke mooie dag in de C-klasse, want als ze de wedstrijd doen op heeg. Ja, super. Hier is nog een hele stewardterrein die alle keer de hoeken ingiet. Ik ben benieuwd wat er alle keer gebeuren zal. Er zitten aardig wat verschillen in de snelheden. Ja, en dan zit de Galamadam ik wat heger onder de wien, Sileno. Bliksem. Hetzelfde rak. Ja, maar dezelfde snelheid. Die heeft dan een privévlaagje, lijkt het. Dus hier Jos in beeld. Er komt ik wat wien bij, heb ik het idee, hè? Iets meer een broers voor de kop. De Galamadam is ik altijd wel weer een mooi verhaal. Die lijkt altijd met de huidige Huizen scootje in Lauwert. Waar de familie De Jong, Romke en Jan De Jong, totdat die de skip verkochten. En Jacob Huisman, de Galamadam, een oernaam, en Sieter Meter, die namen de huidige dwarp Huizenmoer. En werd toen Zonnewol, en had ik hier in de IFK-field. Ja. Ja, en Husum verbindt u een beetje, hè, Frits? Ja, inmiddels al eens. Ja. Iets. Ja. Ik had het zien hier op Zielt en daar wist er nou krek op begonnen. Ja, zeker. Ja, ik kan mooi Husum mooi Zielt in de SKS. Wie machtig mooi. Ja, we starten vaak wel goed. Soms een beetje oudzakken, maar nee, ik heb genoten eens. Jonge skipper, maar jonge enthousiaste bemanning. Leuke mensen. En Husum is toch een beetje een underdog altijd geweest, hè? Ja. Totdat Johannes erop kwam, toen won het wat beter. Ja. Ja, we hebben Johannes altijd bij de top zone zield. Ja. Hier vijfde en de rest al je zone plakjes in het algemeen eindklassement. En wat is dan nou bij Husum?
Ik ben sinds dit hier zit ik in het bestuur van Huizum als secretaris. Ah. Dus Hekken nog. staat bloot dat altijd wel een beetje binnen. Ja, maar wat is niet geheim, Frits? Dat is toch dat alle keer bij die vrouw regel kist? Want dat met ik weten, want... Ja, een hele leuke vrouw. Een hele leuke vrouw. dat is het geheim. Ziekje en leven uit. Ja. Ik heb er eentje in de feesttent gevonden, Frits. Oké. Ja, mooi het scootserzielen, dus dat scheelt ik. Die wist in ieder geval wat scootserzielen weer. Ja. En dat scheelt ik. Inmiddels is de Engelsman weer om de bobbers te tonnen heen. En daar komt hier in beeld is je broer. Grutte Geert. Zijn broer Wietse Heerskop. Die komt er aan. Ja, wat had die man al een god? Enorm, hè? Ja. Ze herinner ik hudder, als ik naar die oren skippers jug, ohne wien. Dan hebben we Grutte Geert, die gaat gewoon 6 komt in knoop. En daarachter de westenwind 4,7. Gerrit de Vries ging 4,6. De verwisseling, die gaat nou ik 6, maar die heb ik op 4,4 jongen. En dat maakt het uit, hè? Die tiende van knopen. Een wedstrijd lang, dat maakt het gewoon uit. Ik ben benieuwd hoe het daar komt bij Jelle op een skekel. Want de Bas Krom had ik een onval dienen. Dat is juist in het midden van het beeld. Die lijkt boven de zeilen van de skekel. Het zwarte wief, dat wordt wel, komt nou als treden bij de bovenste tonnen. Dus de keert wat even wat ongutzuild van. Ja, hals los, piek los. Piek wat even wat beter. Dan heeft die Liereman in taak. Hè? Dat is vrij makkelijk, hè, voor u op de wal. Je had het op dat stuit wel even drok, hè? Ja, dat is wie. Met een nette kritisch wezen. Dus het zwarte wief had nou de skekel inhalen. Is nou treden. Wie ze past nog vierde. Nee, bij de ondertonnen wie die ik al treden. Ja, maar nevens de bopperste ton. Ja, nevens de bopperste ton. Ja. En dan ik nog Ege van de Hoef. En waar is de skekel dan? Ja, die zit nou, kijk, is die overstagong. Onder de wien, maar die had mooi wat plak in verlen. Oeh. Het Ege die komt nou als vierde hier bij de bovenste tonnen. Ja, en de skippen gaan nou voor de wien, net meer rommenwien, naar een kuiptonnen taan, maar direct naar de ondertonnen. Ja. Dat is de Olympische baan. Ja, zo correct hier hebben we de appelflap, de trijenhoek en nu hebben we de frikandel. Ja. Dus nu komt de loerte erin in de fok. Hij is wel wat de 4 terugzielt, lijkt het. Hier dan kan ik op een scoort. Ege van de Hoef. Op een 4e plak. Als je eens even naar de westenwind. Vandaan van de Meer. Ja. Ho! Die wie tieners bij de bovenste tonnen in de vorige route. Van 10 naar 5. Die hadden een gigantische opmars maken. Enorm. Gallemedam heeft ik een plakje pakt. Van zo'n naar 6. Er gebeurt hier van alles. Hier op een Slettemermar. Achter de Gallemedam leidt Bas Krom bij de verwisseling. Laat iets meer rond Jan nou. Ik kan nou net draaien. Wat doet hij nou? Ik denk dat het een foutje is bij de fok dat hij losging. Denk ik, want nou jouwt er Jelle werd de kans om het gat in te doeken. Hier is zo mooi in het cruiserek inhalen. Ja. En Bas Krom is buitensnel.
Jelle zal direct grijpen. Ik denk dat dat een fout zie weer. Bij Bas Krom. Ze gooiden de fok al los om de loete direct in te gooien. Maar eerst is die fok nog nodig om uit te vallen. Alles voor het draaipunt, voor het zwart, helpt het schip om uit te vallen. En het grutzeil helpt om het schip op te loeven. Dus die scoort die met los van het grutzeil. En die fok moest nog even beet houden. Totdat ze voor de wind luist. Dan kun je het vieren en de loet erin. En het grutzeil grijpen. Wie dat ik goed doet, is Gerrit de Vries, Uitsnits, Meide Gerrit de Vries. En ik denk dat Gerrit de Vries bij de ondertonnen misschien ook wat tussen Bas Krom dan komt. Want die is een heel eind naar de buitenkant. Het er wel vrije wien, dat scheelt. Runskip gaat er ook rom omheen. Mark de Koe met een hoop op zegen, mooie P in het zeil. Die kiest voor de binnenkant. Daar gaat Blauwhuis nu ik. En dan komt de Uterstriet. Mooi piepste scootje. Ja, die wordt gevolgd door toch nog een mooie piepster. Maar dat is juist toch dat als het één keer in dat achterrijden zit, dat ze net zo makkelijk meer naar voren daar zielt. Voor het klassement is dat voor de lied van Jochem Tadema natuurlijk deze Streus. Ze staan er zo mooi bij op een tweede plak. Ja, Beltjesdag. Ja, de hiersteroer. Ja. Nou willen de verschillen in het klassement maken. Nou is het natuurlijk wel zaak dat je uiteindelijk meest de slechtste wedstrijd aanloeken. Mm-hmm. Maar Claire, de Engelsman, die had al 2 keer een overwinning gehad. Ja. Deze nou weer pole position. P1. Die Gorge, dat met een tovenaarversie, hè? Of zou het gewoon het schip wezen? Ja, het is een prachtig mooi schip. En dan neemt hem de tovenaar. Ik ben nog wel eens de tovenaarsleerling. Oh ja? Vertel, Frits. We hebben hier altijd een grote scootje-legende, de levende legende Simon van der Meulen. Oh. En die neemde mij altijd de tovenaarsleerling. Want ja, hij hier altijd mooie verhalen door de scootjes. En er zit altijd een hoop wie ziet in. Ondanks dat ik altijd wel graag gelijk hou. Dat hier net altijd. Maar hij heeft altijd wel heel veel dingen te vertellen. En zeker uit het begin van de IFK's. En ik ga een protte van hem opstutsen. Ja, het is dankzij hem dat alle bandstra's binnen gaan zielen. Ja, hè? Ja. Tenminste, dat zei het er, maar ik wie er net bij. Misschien is het ik wel zo. Nou ja, die Heid had natuurlijk wel een skipoernaam van hem, de Hoop op Welvaart. Ja. Wat nou voor in de RSK zielt voor de Zuidwesthoeken. Ja. Waar die Heid natuurlijk een paar keer kampioen op West is. Zeker, zeker. Dus hij heeft wel in ieder geval een grote betekenis gehad. De Hoop op Welvaart die nou voor de Zuidwesthoeken in de RSK zielt. Ja. En zien de meskoker van mijn Heid, waar mijn Heid altijd de strontrace moest hielden, dat moest een beetje stevig wezen. Die heeft ze nou pas eruit halen. Het wel uitmaken, denk ik. Ja? De Zuidwesthoek die zielden wel beter, heb ik het idee. Dit hier. Onbedriegen dit, hè? Ja, dit is 1, 2 en 3, die lezen er wel heel eind uit. Ja. Hier is pas nog wel een strijd op een derde plak, maar het Zwarte Wief had er goede zaken in hier. Ja. En hier achterom de eeuwkje in gevecht met dokken. Je nummer 3, Zwarte Wief, giet om het tonnen.
En het toch weer een beetje afstandnaam van nummer 4, denk ik. De Bob in beeld, de witte zuil, Eger van der Hoef. Ja, van der Hoef. Ja. Maar ik denk dat het wel vertutten die had, weet je, dat wij van de morgen even een uur Eger begonnen binnen. Want ja. Ze had nou het hele veld achter hun. Op jouw trein dan. Ik ben blij dat we een beetje gelijk krijgen. Ja. En dan moet je misschien volgend jaar wegkomen. Als we alleen nog maar roze praten, dat kunnen we net hebben. Nee. Ja, het is een mooi skip, hè. Mooi beautiful laatste skip. Ik mocht er een keer op sturen. Dat we hier met de roekenpolen. Toen hier eigen les van de regen. En toen vroeg ze van, nou, we stel erop sturen een keer. Ik ken een soort van de instructeurs natuurlijk. Een soort wie bij mijn trouwerij. Want mijn vrouw komt van dezelfde zielskwallen. Dus ik ben een beetje bevooroordeeld. Dat jou ik daar. Mijn maatschappijleraar die zei ik al van de muswitter van welke politieke kleur ik ben. Want dan kun je zelfs ondervinden of ik dingen sis. Dan kun je je eigen keuzes maken. En filteren hoe ik dingen sis. Maar een soort wie ik mocht er sturen. En het is een mooi skip, jongen. De feels gewoon net direct als het te heeg stuurt. Hij komt makkelijk op gang. Wie je toen al de Treigerbroeders? Ja, toen wie het al de Treigerbroeders. Ja. Ik had wel eens op ziel, maar toen wie het nog de Zwaan van Donia. Oh ja. Dus ziel de Jitske vissen er nog op. Oh. De verneemt gewoon dat er een mooie kop op zit, dat het gewoon minder ouw remt in de golfjes. Dat het makkelijker toch het wetter giert. Dat het minder ouw remt als de golf op een kop komt. Dat die oer het wetter heen giert. De skip is toen als wedstrijdskip in de veert kwam terug Chitte Brouwer. Uit de Lemmer. De skip is uit Amsterdam kwam als Wenark. Met een hele historie, hè? Ja, jaren voor Langwarshield. Ja. En er zijn wel insiders die zeggen van dat ze dit skip eigenlijk gewoon gaan maken. Ja. Want dat wie mooi formule perikelen. 10 had 10. Ja. Dit is hier de mooiere vorm, denk ik. Ja. Maar die oren formule. Die dat orenskip ook wel potentie natuurlijk, hè? Dus ik maar Johannes mooi zielde ben we nog een keer twadden in de ijskes. Ja, maar de grote grienen. Ja, hier komt actie. Gallemadame, oerbakboord en binnenst. Maar de westenwind leidt ik binnen. En de verwisseling gaat als eerste. Lei die vrij voor? Ja, die leidt vrij voor. Maar de westenwind heeft nou oerlap. Mij, de Gallemadame en bakboord, Loefwijk Vallei. Dus die mooi omheen. En dan moet ik al roepen, achterlang. Ja, want ze loeven wel met Gallemadame. Maar dan hebben we hier de skekel die denkt van ja, ze litten safvolle gat. Misschien kan ik er wel tussen. Nee, hij beslikt nou toch om er achterlangs te gaan. Maar dan hebben we Gallemadame, leidt die in de zone. Met de skekel der ik achter Delft net. Dat sissen ze nou wel. Het kan net, sissen ze. De skekel probeert het wel. Stuurt nog het omheen. Dit is een kritieke situatie. Het roert west om maar het mogelijk omheen te sturen. Ja, daar komt de protestvlag al. Ja. En met die draai, dan gaat de kont ik nog naar het skip daar. Ja. En wie er ik van profiteren kan, hier het wietenskip. De westenwind. Ja, de jury fluit ik al. Umpire, dit een vlag. Ben ik benieuwd wat voor kleur vlag dat is. Nog een fluitje. Wat zei de umpire? Er liggen wel heel soort ripjes, vind ik. Ja, maar dit binnen momenten wel dat van waarde binnen. Ja, bij dit soort
momenten, daar kist enorm vooruitzielen. Gerrit de Vries liet het er ook goed uit te komen. Daar een klapper in de fok. Daar gaat de skekel al. Die gaat een strafrechtje. Hij mocht er net tussen. En hier gaat er een hele hoop plakken verliezen. Ja, want het is heel dreig om een rondje te draaien. Maar deze zachte wind. Maar ik is een drok veld. Je verspielt er wel een stuk of 4 plakken. Ja. Je ziet er in het begin van de wedstrijd nog zo mooi bij in het varijn. Ja. Dit zijn dure punten. Uit Grete giet. Nog een plakje proberen te winnen. Pak net altijd goed uit. Wat ik geen les van heb, is de Engelsman van Orne Heerskop. Mooi 4 erachter het Greenland skip de Grutte Geert van zijn broer Wietse. En wilst Orne daar een koeienbroers voor de kop heeft, lissen ze hier al die skippen bij elkaar. Die binnen traag, die boegen de wien om, die houden de wien chin, remmen te touw. De worst hichte om vrije wien te krijgen, maar toch die hichte kiest ik langzaam. Ik denk dat er aardig weer wat wisselingen komen bij de bovenste tonnen voor u, Frits. Dat denk ik ook wel. Net bij deze bloed in, als je naar alle verwachting echt in blauwe. Liekers nummer 2. En nou gaan ze de trijhoek weer in. In plaats van de vaderwien. En dat is het mooie van de Olympische baan. Wat is het mooie van de Olympische baan? Dat is nou vandaag die trijhoek weer in en net de vaderwien weer naar beneden hoeft. Nou, mooi is het zeker, maar vooral voor deze man, Orne Heerskop. Ik zie nou graag wel een gate hoor. Ik mag hopen dat we die vanmiddag willen, hè? Ja, want dat waren we net vergeten. Deze jongens die moeten van een beetje nog een keer aan de bak. Ja. Dan hebben we een inner-outer loop. Die baan hebben we speciaal laten we inhalen moeten. Dan kunnen 2 klassen takelijk zielen. Ja. Dus dan zullen ze eerst de B-klasse vet zetten. Die gaan naar een boppeton. Dan heel wien naar hun kruisrakje en op een del ons. Zonder gate, maar wel kruisrakje en vader wien. En de blijven ze zielen totdat ze finishen gaan. En dan kan bij die eerste boppetonnen de C-klasse op een del blijven gaan. En dan hebben we dus links de B-klasse en rechts van het wedstrijdveld hebben we de C-klasse. De baan wordt net zo vol op roep in de IFKS. Nee. Maar ze bent wel wend. Zeker vanuit de wedstrijden van de slag omheen. Ja. Ja. En dat is dreig af en toe. Het kan aardig drok wezen. Ja, ja. En dan ben je aan het strijden mooi skippen die net eens bij daar in de klasse zitten. En daar heeft last van. En de een met de ene kant op, de oor met de andere kant op. En dat werkt het elkaar wel eens chin. Ik al was het net. The rich get richer, sissen ze dan wel eens, hè? Orne voorop, daarna de Grutte Geert, ek het zwarte wief, bouwt zijn vastsprong uit. Ik al liek het zwarte wief, wat hoort het erin, hè? Als de Grutte Geert. Zou die dan nog in de buurt komen kunnen? Een knoop verschil in. Ja, dat is een soort, hè? Ja, ongeveer 12 kilometer in te worden. Ja. En dat is 20%. Ja. Als het zo betekent, dan is dat wel een heel soort. Maar de zwarte wief 4 ton ik al een beetje oorzield. Misschien wat jij daar rekening. Ja, klikje op gescoord. Ja, daar is de kou een beetje er zeker hier op die droefjes. Dus ik heb het kniepen, maar... Ja. Nou, hij het bopperswet erin, Frits. Ja.
Zou het nou zo droeg wezen dat ze zelfs het bopperswet, het zwet onloef, neder gaan? Het is hier ongeveer bij de tonnen 1,74 gypte. Ja. Dus ja, dat valt op het algemeen nog wel wat mee. Ja, en hoe gypstek zwin ongeveer? Ja, dat breedste punt is het zwet ongeveer 2 meter, 2,20 breed. Ja. En dan het skip wat scheef hing het, dan met de stelling van Piet kunnen we dan uitrekenen hoe diep het ongeveer is. En hoe... Maar is Piet? In het algemeen denk ik dat we hier aan deze kant van de mar een bopperswut net in het wetter gaan horen. Nee. Dat is op Jennewoord of op de Veenhovenloos. Ja. Pythagoras. Mijn lange medeklinkers en een beetje nasaal kist het al snel Fries klinken lid, hè? En dan zus je ik nou wel bij het Zwarte Wief, die houden het soort aan de boppenkant wel gewoon helemaal uit. Ja. Dan remt het natuurlijk volle minder. Ja, zeker als het naar Rommerwien moest, dan is het net zo nedig, nou? Nee. Het remmet ik ben net safvolle. Zoals we het. We doen het wel, ja, maar daar staat ik het loefswet erin dat we echt remmen willen. Maar ik weet net hoe vol het echt uitmaakt. Ze binnen natuurlijk van makken om net te volle te remmen. Nee, ze had over het algemeen natuurlijk een heel erg vleugelprofiel. En, maar ik weet nog wel, toen ik ooit begon op Raderoek, toen hadden we Haaien Pijl wel eens aan boord gehad. En die kwamen dan ik wel eens bij mij, toen zit ik nog bij het zwart van, hel je het zwart maar eens 4 centimeter omheen. En zo wat er gebeurt. En dan was wat meer wervelingen achter het zwart ontstien. En hij zei, let het dan maar weer eens 4 centimeter zakken. En dan weer die wervelingen wat voort. Hij zei, dat is al je, het remt al je. Ja. En soort zwemmen binnen makken bij Boersma natuurlijk. Uit de Gediek. Hij en zoon. Het algemeen wel de meeste zwemmen makken, ja. En ik heb er ook wel zwemmen besteld. En dan zei ik van, nou, ik een tape opplakt, wat tapekes. En dat horizontaal is, dat is de ideale profiel. Ja. He, dus het kind wees, had het skip net erin, dan moest daar een beetje naar op ziek. Hè? Ja, dat is wel grappig. Dat is natuurlijk een hele ontwikkeling gaande. Hè? Lauwert is dwaande, mooi zwemmen. Pieter Kooi op een sterke jerk. Pieter Jilles die bent dwaande, mooi zwemmen. Neef Jilles had een flink onwerken, flink hoe nooit tocht. En bij je in Starum, daar is Piet Blauw natuurlijk ook altijd wel... Ja, Usverder komen we bij Piet en Romke Blauw. Ja. Ja. Dus ze schielt geen meter te volle. Nee, die moet aardig kniepen. Ja. Ja, is juist een beetje op zijde gaan. Maar dat heb ik precies uitgevonden. Mooiste tonnen net eruit zien natuurlijk. Misschien wordt dit nog een liets opzetten. Ja, hij stuurt al een beetje omheen. Dan zal de vak misschien een beetje killen. Dat valt heel veel aardig borst hier nog. Ja, mooi. Mooi. Mooi hè, dat doet er keurig. Ja, en als het er dan goed bij luistert, dan vindt het allemaal prima. Ja, maar voor de wedstrijdzieler is het nou een romwiensrak waar waarschijnlijk heel weinig in gebeuren zal. Oeh, Basti is ik betierd gong, hè? Ja, maar... Hij stuurt wat hegen, maar hij giet ik wat wijzer uit. Hij had wel een opmarsmakker. Ja, bij de vorige tonronding bij de boppers de tonnen leidden nog achter. Ja. En hij is nou weer opklommen naar een fibel plakje. Ja, dan is hij de westenwind en dan kan hij dan mee die voorbij. Ja, de westenwind is er op de achtergrond. Dan zit hij toch aardig stabiel, hè? Het is een redderplakje, een zondeplakje. En dan nou op het 5e plakje. Ja, dan bleef het mooi bij in de top van de B-klasse. Dat is natuurlijk wel mooi van de B-klasse. Het is altijd wel een spannende competitie. Ja, aan beide kanten. Want dat er één ding is wat ze net willen,
is betiert opsteen volgend jaar. Je wietse heerskop die op waai is naar de gijptonnen. Houdt hem wat heger aan, zodat hij verder windsturen kan en beide tonnen gijp wezen kan. Zodat je geen meter te volle zielst en goed gaan haast. Stokje in de fok, want die scoort die loopt natuurlijk naar binnen toe. Maar dan was dat achterliek een beetje naar buiten gaat om beter aan te sluiten bij de drutzaal. Oors blaast de wind in het varliek van de drutzaal en dat is niet snel. Hier hebben we de bobtonnen, de westenwind, een plakje naar onder. Op een zechte plak nou. En dan, ja, Galamadamme die gaat naar onderen daar. Hoe komt het met Gerrit de Vries? Ik denk dat Galamadamme er achter de el gaat. Je had zat de Sjen aardig wat plakjes verskieten. Ja. Want nou gaat de daar koers stag, maar de lietsverlies komt er ook aan. Ja. En dit is een opstekker voor Paul de Koe. Die als zonde om de tonnensil kwam van een tienenplak. Dat kunnen we wel gebruiken, want die stiert een beetje op degradage naar de zee. Dus dit zou een mooie opstekker wezen voor Mark de Koe. Mooi de hoop op zee. En dan Gerrit de Vries. Dat geldt eigenlijk hetzelfde voor. Ja. Die weer juist de 14e. Dan is het alle keer spanning en sensatie hier. Ja, en de Lietse Lies die draait dan onder de zeilen. Dat is nieuwsgierig. Dan komt het moeilijk op gang, hè? Maar dan maakt een stuk minder meters. Dat wel, maar dan mag de tonnen wel helje. Dan mag het net onderzakken. Dat probeert. Heeg. Heeft het een ziekje. Maakt het wel wat gang. En kan hier de Galamadamme wel wat hudder. Ik denk dat het wel goed komt, Frits. Ja, ze roppen nou omheen. Omheen naar de Galamadamme. De mast erom te houden bij het ronde van het merkteken. Ja. De jury die vaart er ik al dichtbij om de boel in de gaten te houden. Ja. En koerde Galamadamme daar nog op die het omheen sturen. En daar is aan de ene kant natuurlijk loefruchten van de Lietse Lies. Aan de andere kant is het tiert en gelegenheid. En zeker als het loefst bij het achterskip van de Galamadamme. En dan wil je wel omheen sturen. Ik ga naar Scott. Straks de finish komt erin. De finish komt erin. Wils de Engelsman om de onderste tonnen giert en wij hier nog zien naar de bopperste tonnen. Het veld is flink uiteindeling. Frunskip hier, een plakje van Len van Olven uit Tolven. Hier komt nog weer een spannende situatie. Drie koetsjes die de tonnen ronden wollen. En dan het binnenste skip, ze lissen alle keer op bakboord. Loefwijkvallei, de skekel het varong. Maar de eelkje het vrije wien, die gaat misschien een beetje hudder. Maar die kiest voor zekerheid. Houdt hem heeg. Zodat de skekel ertussen kan komen. En dat is juist dat de skekel van zo'n naar trekking is. Oeh. Dat weer een dure actie daar bij de 100 tonnen.
Ja, en de nieuwe zwemmen die Willem Kramer op zijn schip had, daar moet er nog wat aan wennen. Waar komen die zware fut? Ik heb begrepen dat Bas Krom die beschikbaar steld had. Oh, machtig. Dat is, zij helpen ze elkaar ik weer zo mooi. Dat vind ik echt machtig, hè, in een vloot. Ja. Wij ik wel eens wat hoorn dat er wat stikken weer. Een geekbrutsen. En dan is direct 3 appjes en een telefoontje van wij hebben gewoon geeklissen. Dan kun je in ieder geval morgen zielen. Ja. Net als jij zijn, scootjes zielen, dat doen we. Mij en Tjen elkaar. En als het Tjen zit, dan doe het vooral ik mij elkaar. Ja. Super dat we weer varen kunnen. Het wordt wie stikken. Maar dan wordt het regelen. Dat zelfs concurrenten elkaar helpen, dat is machtig. Nou Wietse, dan gaan we op naar de finish. Het zal net een spannende finish worden. Nee. De spanning zit in het middenveld, hè? Ja. Ja. De Engelsman nam al snel de leiding. Daarachter de Grutte Geert. Toen hier we even strijd. Met 3 skippen. Ja. Waar het zwarte wief het beste uitkwam. En daarna de 3 broeders. Bas Krom profiteerde het meest van wat actie bij de 100 ton, dacht ik. Westenwind het in het kruisrak een mooi slagje dienen. En dan hebben we nou het middenveld. Dat gebeurt je helemaal niks. Waar 1 voor 1. nou ik wat loeverij misschien komt. Oké. De wien is aardig. Met een beetje oude naam lijkt het. Hier krijgen we nog wel Lietse Lies. Die binnenslijt. Maar misschien wat langzamer is. Gerrit de Vries. Mooi Paul de Koe. Mutten nog om de gijptonnen. Paul de Koe stuurt een beetje op. Zat hij onbedriegen om die tonnen in. De rest van het veld komt dan wel dichterbij. Daar zit misschien nog wat spanning. Daar komen misschien nog wat oerstagjes in het onderwijsrak. Ja, daar is de stier nog net uit eten. De Eftergroen is de Lietse A. Ik al aan het inzielen. Dan krijgen we daar naar de B-klasse. Ja, en hier aan boord van de Sjoerd bij IFKS TV heeft ze een lange dag. Zeker weten. En na de Lietse A nog de Grutte A en daarna nog een wedstrijd van de BNC. Dit wordt een lange uitvoering. Dit gaat alle keer heel netjes. Nou, ik ga van een week de hele dag van de televisie zitten om de IFKS TV te volgen. En ja, dat is natuurlijk een hele dag genieten van de mooie beelden. En dan gaat zo'n dag ik een rap voorbij, mag ik zeggen. Ja, mooi. Bij de getik Drekst, ja. Drekst na de wedstrijd. Sjuggen we eventjes waarom. Kunnen we nog wat leren. Hoe wie er start. Kunnen nog wat beter. Kloppen de observaties die in binnen. Dit is ik nieuwsgierig. Lietse Lies giet strak om een tonnen. Maar daardoor komt er wel een katsie voor de Gallemadame om er boppen te sturen. Ja, dat was zo, hoor. En als ze wat harder gaan, dan kan hij binnens komen bij de ondertonnen. Ja, en als eerste het kruisrak in. En daar gaat er eigenlijk een beetje rom omheen. Hè?
uit de strijd. Ja. Misschien is ik dan wat heger uitkomen kennen. Blauwhuis ligt wat minder rond tussen de boei. Ja. En hier de Eelkje 2, Gerrit Stienstra. Hier Grut feestjuster. Janna en de Shekkie draaiers kwamen optreden. Om boord van de Friesjes van Adel, van mijn onkel Jappie. Naast het volskip van de Eelkje. En een heel soort orenbemanningen, midden op Hegeme. Maar hier hebben we even actie. Draai het warpen leidt binnenst. En heel dicht daarachterom is de skekel. De skekel. En de wollen draai het warpen, denk ik, de binnenkant verdedigen. Zo, het is wel mooi dat we nou het achterrijden waar de actie nog steeds is, mooi in beeld hebben. En de Engelsman leidt natuurlijk voorop. En die gaat mooi naar de finish staan. Maar hier is de actie. Hup, onderliek weer even wat Het gaat aardig soepel bij dat onderliek. Soms met het Rick wel draaien voor jou man hoor. Als het wat hudden waait. Hoe kan ik zeggen? Waait gelukkig net zo hut. Nee. Ja, en wat een beeld dan hè. En daarom kunnen ze de onderliek mooi in de hand houden. Maar goed, hier zien we de Engelsman onbedreigd op de finish uitgaan. En dan missen we al voor de derde keer als eerste dit kampioenschap. Het ziet er ontspannen uit. Ja. En ik denk dat zeker ik mijn tevredenheid naar deze wedstrijd zocht. Ja. Dat is toch nuver hè, want hij ziet zelf mooi. Mooi zien zo'n Wietse. Oh ja, zit er bij Wietse aan boord? Volgens mij wel. Oké. Er wordt al trommeld op dek. Alsof het niks is. Ja, ik had zelf wel eens een dagoefening bij Helle. 2 keer met de Raderhoek en 1 keer met Huzum. En dat bleef altijd speciaal. Maar ja, 3 achter een rij. Maar als je dan elke dag winnen, dan denk je van het wordt normaal. Maar ze bleven bleed. Bij Huzum winnen, die wil wel heel bijzonder denk ik. Als ze al lang net wint, dan een keer wel. Ziet alle weer tussen. Ja. Die overwinningen binnen toch wat bijzonderder nog. Ja. Ik denk dat we toch graag een beetje meer spanning en afwisseling zien willen. Ja, dan hoort het net droeg. Nee, dat begreep ik, Frits. Hoort het net droeg. Nee. Want je dochter een hele hoop vaart en dan komen de emoties wel los. Ja, dat begreep ik. Ja. Ja, ik ga zo'n wedstrijd in mijn Lemmerhooi, SKS en A-klasse iets van 26 skippen. En we leunen een rak voor. We hier als enige een hele mooie skifting in de wien. En Jelte van der Meer van Skydrones Vleert het er een hele mooie foto van maken. Die moet ik nog steeds een keertje uitprinten. Maar ik is spierpine in de kaken van de glimlach. Ja. Toen ben ik zo mooi die jongen dat we het dag en nacht ik weer flink verprutst. Maar dat ene moment nemen ze dus net meer aan. Als het verderop in het veldje Jos, dan is de verwisseling die gaat even een alternatieve klapmeidje. Ja, een tussenklap. En die beziekert het om de treige broeders toch nog te pakken.
Maar hij neemt een beetje risico op de westenwind. Ja, dat wordt een... Die zal hem nog terugzetten. En Jirik, de F, de uiterstriet van Gerrit Huisman, die maakt het... Fot nakt fot. Direct een tussenklap. Om maar rond te vallen. Ja, zonder bluff is het leven surfen, zeggen ze wel. Dus de mast ik wel eens wat proberen. Ja. En dan kan hem dan maar die verdedigt direct op uiterstriet. Dus ze zeggen dat juist bij de Grutte Pier in de A-klasse, die ik even op het laatst nog even een klapje, ja, daar gaan ze een punt mee verspillen. Ja. Van twaalf naar een tredde. Ja, dan moest je een risicoafweging maken. Hè? En dan moest het echt zeker witten af en toe. De verwisseling die kan hem hartstikke mooi hegen oppikken op dit moment. Dus dat wordt nog spannend dadelijk. Ja, ben benieuwd. En hier, haast op de finish. De B-klasse is echt de brotherklasse. Want nummer 2 is broer Heerskop. Wietse Heerskop. Maar de Grutte Geert. En dat is een bliert mooi. Jussen nog zegde. Sikke zit achterop. Waarvaardig kampioen. En zijn typerende lach. Die binnen servies mooi. Ja, komt voor elkaar. En hier op het reddenplak, uit de tienje, de voormalige combine racers die daar alles wonen. En dachten van nou moeten we maar een nieuwe uitdaging vinden. En dat waardskoetsjes zielen en wat mooi dat ze erbij binnen. Het Zwarte Wief. Daarachter zit het vast. De Trijgenbroeders worden. Dan is het nog spannend, maar de verwisseling en de westenwind. Gejuich, felicitaties voor het Zwarte Wief. En dit wie hem dan weer, Frits? Leuk dat de virus. Wanneer zeggen we die weer? Over een paar minuten. Over een paar minuten van de Litsa. Machtig. Dan geven we trom met de Litsa. Ja, het liet die net los, hè. En van de week nog? Toontje en Vreed, dan kom ik weer even die vergezellen. Machtig, hartstikke mooi. Nou, mooi dat de virus. Leuk om dit te doen. En dan gaan we nou waarom naar Maaike. Scootje, de Engelsman wint Juwet de B-klasse. Alweer mooie skipper Arne Heerskop en zijn bemanning. En die kwam ik de nummer 2 erachter zijn broer Witse Heerskop en zijn heid Sikke Heerskop als adviseur ontdek. Kwam als tweede en als derde het Zwarte Wief. Mooi skipper Johan van As en zijn bemanning. De wedstrijd gaan wij weer volgen vanuit het skip De Sjoerd. Johan van der Meulen, mooi dat je er weer bent. Dus er staat het commentaar dan weer van de Lietse A-vers te krijgt hier deze week. Maar we hebben even de B-klasse besjoen. Ja, Arne Heerskop. Kunnen we er nog wat van zeggen of is het duidelijk? Ja, we hadden er al vaker over deze week. Zij zijn heel goed op elkaar inspelen als team. Zij zielen al heel lang met elkaar. Ja, en dat skip, hè, dat is natuurlijk perfect. Het jet in de top van de A, het skip, dat had hem jarenlang bewezen. Dus ja, het was wel hastig is dat hij op het eerste plakje komt. Het is wat petit, we zijn maar installeerd, maar die kans is wel heel groot aanwezig. Ja. Echt met kop en schouders bovenuit. Ja, en letterlijk en figuurlijk, want ze ronden ik echt 4 uit deze wedstrijd. Ja, hun snelheid is echt hoger dan de rest. Qua bootsnelheid vind ik dat het Zwarte Wief ik altijd heel snel rint. Maar ja, dat is natuurlijk wat een jonger team. Er zijn wat wisselingen geweest met de nieuwe skipper Johan van As. Maar dat zijn toch heel knap en volgens mij stomen zij ik terug. Ja, Johan van As, skipper nou op het Zwarte Wief. Maar ik wil bekend in het scootseziel, hè? Want hij had ik mooi zield in de SKS. Waar kennen we hem nog meer van? Ja, in de SKS had hij zield. Hij had op de hele Melner zield. En Fokkeniste is bij Jenne Woord. Dat is de stapje. Daar reed ik stoppen trouwens, omdat het wat te druk hier met al die oren dingen. Toen kwam dit op zijn paard.
Maar goed, werd ik hem zelf van kennen. Hij had heel lang beursmaai hield op de Engelina Smeltekop. Hij kwam bij Anazi onwaaien in Jennewoord. En toen zijn we de IFKS net wat verdij. Nou, ik denk wel zie je hier aan de vak zitten. Ja, dat is kwaliteit. Je had echt kwaliteit erin. Ja, kwaliteit onder de vak, maar dus ik wil een goede skipper. Absoluut, hij had er inzicht in, de goede meesting omheen en hij bloedt altijd wel vrij rustig. Het gaat hem net gauw morgen nog. Ik denk dat dat ook helpt. Dat helpt zeker. Ik al is het waar, Joert, vrij rustig. Maar ja, de situaties waar je inkomen, die binnen net altijd rustig. En dan heb ik het even over die situatie bij de onderste tonnen, waarbij de umpire erbij komen moest. Ja, heeft het een beetje jongen wat daar gebeurde? Nou, ik hier het idee een beetje dat wij vonden er wat jou waar in, maar ik beken hem, ik hier het idee dat de skeerkel dat hij daar ruimte bij de tonnen claimde, werd hij geen recht op hier. Ik ga even net volgen als hij daar een straf gekregen had, maar dat bent natuurlijk altijd wel spannende situaties hè, bij de ton. Ja. En heel belangrijk, want dat bepaalt hoe het dan weer in het cruisrak uitkomt. En daar word je eigenlijk alles wel verdwaan. Soms misschien krijgt de 4. Dus maar hoe belangrijk dat is. Ja, precies. Nou, daar hier Anne Heerskop in elk geval geen last van. Ik zie broer Wietse Heerskop net. Die heeft dus zijn huid zeker Heerskop mij aan boord. Die binnen Joert mooi bij. Die hebben mooie wedstrijd Joert Hoorn. Hoe wie dat de oude ronde dagen? Nou, volgens mij had de Wietse die had krek even wat minder ziel. Dus ziet een beetje richting de middenmoot haast wat. En ik denk dat hun dat wel een beetje wat afvoelt. Dus dit hier ze echt even nodig, ja, dat tweede plakje. Ik denk dat het voor Rommet er aan boord. Ja, dat denk ik wel. Want ja, die Battle of the Brothers komt dan wel voorbij. Ja, het mooiste zoewijs is ze zelf. Om maar zien twaan toch terug te streamen naar de Grutte A. Hoe liek je die kansen? Nou, van Marcin Twaan, ja, dat is de ene die gaat een hele grote kans op. Oren natuurlijk, dat is helder. Maar Wietse is er nog net. Maar die had wat gemiddelde wedstrijden ziet en nog een tweede plakje. Nou, dat hoeft helemaal geen probleem te wezen. Want je maakt aan het eind van de week, als er meer dan vanaf 4 wedstrijden met het minste resultaat uitlutsen worden. Nou, dan kan die een van die resultaten erbij helpen, maar hij kan net meer een fout permitteren. En dat is voor Orne natuurlijk wel los. Ja, Orne die heeft nog geen voortstreepwedstrijd dat het daarom gaat. Ze mooien Joet nog een keer, de B-klasse. Ja, verroert het er nog wat in deze wedstrijd? Als in, wat gebeurt er met de wien? Is er jochting, de kracht? Verroert het dat nog in deze dag? Of wordt het dezelfde soort wedstrijd? Nou, ik denk dat de inhaalwedstrijd van beetje wel echt oors wordt. De wien is nog wat zuidelijk. Hij is heel wat meer naar het westen toe. En hij neemt nogal in kracht toe. En het is even de vraag wanneer dat gebeurt. 4 uur, 4 uur, 6 uur. Nou, dat is natuurlijk wel van belang. Want rond die tijd zielen ze dan, hè, de B en de C's. Dus dat kan wel eens een hele interessante wedstrijd worden van een beetje. Ja, want Hurwien op de Slettemar. Ik een wat ondieper wetter als de orenwetter en wet op Zielen, de IFKS. Wat voor invloed heeft dat op het schip? Nou, die zwutten die kist minder diep stekken hier. Als het zwut er helemaal onder zit, dan is het rond 2 meter. 2,20 zoiets. Die heb ik nog net een scootje dan. Maar het is hier 1,75, soms 2 meter, maar dan houdt het wel op. Dus die zwutten die binnen dan minder diep en het zorgt dat het schip minder goed op het roer leidt. Het rent wat gauwer uit het roer. Dus dat is beurlijk aan het roer, maar ik met de zeilen goed trimmen. Dus ja, iedereen die... ja, dat is fitness hier, joh. Ja, echt voor de skipper. Absoluut, ja, die maakt aan de bak, joh, zeker. Ja. Ja, en wat nog wel heel belangrijk is, joh, de B en de C, die hier een oont van de morgen maar 2 wedstrijden zielt. Deze dag voorbij hebben ze fjouwer en bij ze oeren helten. Dus dat is een hele belangrijke dag, joh. Ja, Bijltjesdag, zei Wietse Bandstraal. Dat is deze dag in Sleert. Betekent trouwens ik dat we 6 keer het kanon zitten, hier in Sleert? Ik weet net dat ze zoveel kogels hier in Sleert hebben, maar ik verwacht het net. Volgens mij hield dat alleen voor de wedstrijd die echt bij Sleert zit. En net de inhaalwedstrijd. Net de inhaalwedstrijd, ja, want dat is natuurlijk leuk. Als je hier winnen bij Sleert, dan mooist het kanon zitten. En dat is een extra leuke bekomstigheid. Dan even naar de Lietse A, want daar is er dadelijk verslag van. Hoe staan we daarvoor? Wat binnen de, ja, hoe liggen de kaarten erbij? Nou, Henk Frankena, die had juist de weg goed zield. En de dag daarvoor won, dus die zit mooi bovenaan in het klassement. We binnen 2 favorieten, die binnen een beetje kwijt op het podium. Dat is de Zwarmel, die hier juist pech, loer te steken, mensen aan boord die binnen uiteindelijk stoppen. Dat is natuurlijk heel jammer voor hun. Dus ja, maar goed, daar wond hij toch stabiel terugzielen. En wat ik daarin heel mooi vind, is de Lutgerine Smeltekop, Bernd de Kneut. Die zit even in te hol op een tweede plakje in het klassement. Nou, dat hebben we al hier net missie. Dus ik hoop dat ze dat vasthouden, die flow. Dat is hartstikke leuk. Er zitten een soort wisselingen in wat dat betreft in
in de Lietse A. Ik Nijedij woon juster, maar die hier jeder wat mindere wedstrijden in de middenmoot. Dat kan nog een soort gebeuren, of net? Ja, absoluut. Wij zitten juist even met die wat stabiele windkracht 4 ongeveer. Ziet me best wel, gaan we even specifiek naar de track and trace, naar de snelheid van de skippen. En sinds bij de eerste zo'n 8 gaan skippen, maakt het helemaal niks uit. Die gaan al lieke hut. Dus om het skippen leidt het hem eigenlijk net. Het binnen de details die het verschil maakt. Vooral de boothandeling, boeirondingen, riegelstappassen, dat soort dingen. Dus ik denk dat het daar wel echt op aankomt. En het just in uitslagen, dat wisselt meer dan dat we wel eens wend binnen in de Lietse A-klasse. Ja. Hoe voelt het zelf altijd om hier te zien op sleet? Nou ja, ik ben net een type bodybuilder, zo sterk ben ik nog net. En hier te krijgen, als dat waard, ja, weer het wel pittig. Ja, mij maar wat dieper water dan. Dus het wordt het werkje Joert voor de skipper. Die zal goed aan het roer hingen moeten of truwen moeten. We zijn heel benieuwd. Waar is die favoriet op dit wetter en waar deze wien, Joert? Ja, ik denk toch dat de Bernd de Kneut, Lutgerdien Smeltenkop, hij stiert treden en zijn verrassing is heel positief deze week. Maar hij zielt ook al best wel lang. Hè. Hij had hier vorige op de Eemlander zielt wat nodig naar je is. Ja. Net mij het hier dat ik stappen binnen 2015, dat hier daarna is hij begonnen. Dus hij is al wat zien in de skipper. Dus ik kan hem goede kansen nu. Een podiumplakje hier. Dat zou heel mooi zijn. Ja. Wauw, ik ben benieuwd. We wachten het al. Dus is dadelijk verslag van commentaar bij Frits Jansen. Die Eknies krijgt het verslag die het commentaar joeg bij de B-klasse. En dan hoop ik dat jou weer een mooie wedstrijd hebben hier van de Lietse A. Dijfjouwer op het Slettenbemaar. IFKS TV wordt mooi mogelijk maken door hoofdsponsor Dauma Staal en Visser Edelstaal en door ondersteunende partners en sponsoren. Grutsk. Wij zijn trots op ieder project. En het gaat ons niet alleen maar om het eindresultaat, maar ook de weg ernaartoe. Immers, om een droom tot leven te laten komen, moet je het zelf aanpakken. Op je eigen manier. Bij Kooi wachten we niet af. We willen de kartrekker zijn, ook in duurzaamheid. Want beveiligen is meer dan opletten. Het is verantwoordelijkheid nemen voor mensen, voor morgen. Het Kooistadion deed het voor. En voor iedereen die volgt, is de lat hoger gelegd. Kooi. Rest assured for a secure and sustainable future. Op zoek naar de scheepswerf van Noord-Nederland? Welkom bij Multiship Holland.
Vanuit Harlingen verzorgen we onderhoud, reparaties, refits, straalwerk en coatings voor een breed scala aan schepen. Van robuuste werkschepen tot exclusieve jachten. Dankzij onze moderne faciliteiten en een hefcapaciteit tot 100 ton kunnen we snel schakelen en efficiënt werken. Heeft uw schip vakmanschap nodig? Neem vandaag nog contact op of ontdek wat wij voor u kunnen betekenen via multishipholland.nl. Slimme water- en funderingswerken. Daar ligt de kracht van Stienstra en Van der Wal. Met vakmanschap en toewijding bouwen we op en rond het water. Van steigers en damwanden, bruggen en tijdelijke voorzieningen. Wij houden van een uitdaging en denken in oplossingen. Dit heeft geleid tot onze eigen innovaties. Onder andere op het gebied van ankers, trillingsvrij aanbrengen van damwanden, funderingen en onderwaterverankering. Specialist in water- en funderingswerken. Vandaag en morgen. Alles onder één dak, dat is Campernet. Als dealer van Hymer, Carrado, Erima en LMC vindt u bij ons een ruime keuze aan nieuwe en jong gebruikte campers. Maar ook voor onderhoud, reparaties en accessoires bent u van harte welkom. Zo heeft u alles voor uw camper onder één dak. Alles zien? Kom naar Drachten. In de haven van Harlingen, waar zwaar werk de routine is. Al 20 jaar staat KTF klaar voor hijswerk en transport dat niet vanzelf gaat. Van bruggen tot windmolens. Van scheepskasco's tot superjachten. Kranen tot 500 ton. Speciaal transport door heel Europa. KTF Harlingen, waar kracht en vakmanschap samenkomen. FOV. Jouw leverancier in kwaliteitsverf, coatings, non-paint en elektrisch gereedschap. We helpen bij de keuze van het juiste verfsysteem en we maken scherpe calculaties. Met meer dan 10.000 producten op voorraad kunnen we altijd snel leveren. FOV, professionele verfoplossingen. Voor elk project. Slaapschepen groeit. En daarom zijn we op zoek naar nieuwe collega's die met ons mee willen bouwen aan bijzondere projecten op en rond het water. Binnen onze organisatie hebben we verschillende vacatures. Van techniek en projectmanagement tot financiën en planning. Ben jij op zoek naar een nieuwe uitdaging waarin je jezelf kan ontwikkelen? Solliciteer en groei met ons mee. IFKS TV wordt mooi mogelijk maken door hoofdsponsor Dauma Staal en Fischer Edelstaal en door ondersteunende partners en sponsoren. Dinsdag 4 augustus 2026. Welkom iedereen weer, of nog steeds bij de start van de Lietse A-klasse op Slettemermaar. Mijn naam is Johan van der Meulen, naast mij Frits Jansen. Goeie met je. Hast er nog wat zin in, Frits? Zekers. We krijgen een mooie wedstrijdje in de B-klasse. En we gaan nog verder met de Lietse A, was toch zei dus. We gaan nog steeds de Olympische baan. En die zullen bak wordt ronde. Ja, de appelflap frikandel, hè, zetten we het dan ook wel neer op de. Ja. Komt vooral voor het bannenziel, maar het is voor de meesten natuurlijk makkelijk te onthouden, denk ik. Ja, en dan word je mooi grafisch in beeld gebracht. Toch in je IFKS TV.
Eerst een draaihoek, dan naar beneden met de loter erin en dan vervolgens weer een draaihoek. Ja, en ondertussen wachten wij op het 5 minuten zijn. Dat zult net zo heel lang met worden. Dan komt er een vlag in en dan weten de skippers dat het nog 4 minuten van de start is. En dan kunnen ze haar maar kleermaatje. Het valt me op bij de Lietse A-klasse dat een hele soort skippende oranje dagen toch wat voorbij het startskiplijn. Ja, dat is net een hele gunstige uitgangspositie. Mijn advies zou wezen, ziek je een plakje op de lijn op. En ja, het kan wel eens druk wezen, maar beziek het gewoon eens. Kroepen tussen. Ja, er zijn 18 skippen op een lijn. En sommige die zie je toch een beetje voor de veiligers. Ja, het zijn vaak dezelfde die daar wat heug bij komen. Ja. En dat zullen we hier links in beeld. Friesland hebben we daar. Of het Lietse Bensje over daar en daarachter. En die skippen die te heug bij komen, nou is het heel rustig bij het startskip aan die kant. En ben ik nog maar 4 minuten van de start. Maar als die skippen erbij komen, roemwiens, en ze willen er daartussen prikken, dan heb ik helemaal geen voorrang. Dus je kunt misschien beter wat meer diepte onder de lijn stikken en onder de wienzielen, heug onder de wien. 4 minuten schat klinkt de i-vlag die het hem heug. In ieder geval, ze moeten natuurlijk zelf al je hun plakje claimen. Maar je kan ik bedenken van daar wil ik starten en dat plakje claim ik, daar kan ik heen op die. Ja, van tevoren even een slag oedeline, meidje, even peilen richting de boppenboei. Plakje uitzieken om te starten. Ja. Dan hebben ze de wien. Ja, Harry Amsterdam kon het aan de baan mooi uitlezen. Dus ga dan naar de ene kant en staat je schootje aan de ene kant wat losser dan aan de andere kant. Ja, en dan moet je daar zijn. Ja, precies. Soms ik ken het heel eenvoudig wezen. Maar goed, ik jou het zit het wel, want het ben natuurlijk grote skippen. Het ben geen optimistjes. Maar wat zo zei is, dus juist dan wel in het beeld is het hartstikke mooi te zien. Dat bijna de hele vloot inderdaad aan de boetekant van de stadskip leidt. Ja, en dan dat doen ze waarschijnlijk omdat ze denken dat de start bij het startskip het beste is. En wat we dan ik nog wel eens zeggen, dat de broekophouder, wat die broekophouder doet, die leidt er als tweede skip bij het startskip, die is er mooi op tijd. En die had de fok klapper in, het zeil klapper in. Het Lietse Famke leidt daar boppen. Die begint dus al een plakje op de lijn te zien. Ja. Die zegt van, ik wil daar starten. Dit is mijn plak. En dat binnen oren nog net. Die had de lijn helemaal net in het vizier. Dus dit wordt ik volle lastige van die skippen, die 6 skippen, 8 skippen die er nog boppen zielen. Wil ze nog 2,5 minuut van de start gaan. Daarmee kon het wel eens heel druk worden bij het startskip. Dan kom ik nog 4 uur stuurboord onzielen. Die zullen op een bepaald moment hoe start in en hoe bak wordt indraaien. Dus zei ik heel mooi dat het Lietse Famke even wat ouder remmert van de broekophouder. Even de fok die klapperde wat. Om maar die positie te behouden die ze graag gaan willen. Ja, want het Lietse Famke had natuurlijk wel een plak wat net zonder risico is. De broekophouder kiezen natuurlijk om heugdrukken over de lijn. En ook in die orentraaien die draaien. Ja, ik had het idee dat het Abbekeer de vriendschap en een naaie dij binnen. Abbekeer komt je helemaal rechts. Ja, dan haak ik dat helemaal zo. Maar dat is een oorskip inderdaad dat hij ziet. Ze draaien nog mooi al je bak wat in. Ze ziet een plakje op de lijn. Zoals de orkest het heel goed kennen. Het liedje en water, het klaverke en de naaie dij. Ja, die liggen keurig op een line. En dat kunnen we net zeggen van de skippen die er nog boven het startskip zitten. Die roemen wie nog om de indrington heen matten en dan oren wie op naar de lijn. Nog een minuut. Nog een minuut en er staat net ontzettend soort wind, dus ik kan me haast stellen dat die skippen te let binnen. Ja, en Gautam die mat al een gatje ziekje. Ja, want Gautam zielt daar inderdaad op stuurboord op de tweede riegen, zouden we dat dan wel eens nemen. De Abbekeer die prikt hem hier tussen. Die zal wel remje matten, want ons dan bezig. De gauw bij de pin, dat zeggen we van de morgen bij Jochem Tadema. 1 minuut tot de start. De welvaart die zullen waarschijnlijk ook nog vaar draaien. Er ontstaat een heel mooi gat van Gautam trouwens. Ja. Dat is mooi van elkaar. Ze bij let ontdraaien. Binnen een minuut. Maar ik kan wel mooi op snelheid. Ze kan een foto op de gang stellen en die ging verstork naar de Oostdag. De welvaart die is wel wat aan de letterkant nou.
Ja, maar voor de rest zien we dat alle skippen toch heel mooi op een linie uitkomen. Dan zie ik het toch wel weer zien paard. Hè, dat... Dat is ik wel eens oorswest in de Lietse A. Ja. Dus dit is een hartstikke mooie startlinie. Zo. 24 seconden, op naar de 20 seconden. Nou, ik ken nou wel wat gang meidje, want... De Lutger in de smelter komt er echt weer heel mooi bij op de lijn. Die heeft een beetje ruimte om de broek ophouden. Dus ze kunnen nou echt wel de zeilen onloeken en gas aan. Ik denk dat ze dat doen. Welvert had nog steeds net een gatje gevonden. Nee, dat is wel zoer. Nou, ja, en daar ben ze los. Lies Famke leidt mooi in het midden. Ja, we jaren geen toeter. Dat betekent dat het mooi fort is zonder dat er een valse start is. Een schone lijn heet het zo. Schone lijn, ja. Ja, skinoline. Het Lietse Famke is mooi op gongfort. En de moppen leidt de Lietse in de worst. Ja. Nee, daar had ik een hele mooie start. Likt het wel. Nou, een Gautam die had dus maar dat toch wat let indraaien en die toch op het tweede plak begon. Die is net in steertest om genoeg gong op te bouwen. Nee. Die zus hier achter het Lietse Famke in de smargewing van het Lietse Famke. En hier zien we de avontuur van Joost Terpstra. En die gaat al oorstag. Die gaat al oorstag. En die zie ik het de stuurbord kant op. Dat is ik wat je verlies nemen. Je kan het zien heel ingewikkeld lang nadenken, Blue, maar een van de belangrijkste basisprincipes is volgens mij neem die verlies en geen tro. Ja. Hou nooit op, zet tro, dan maar de rechterkant in. En eerlijk zijn, voel ik dat van de maan aan die kant van Balk een beetje, dat er echt wel wat meer wind stond. Dus dit is wel heel nieuwsgierig om te zien hoe het uitpakt. Dat ze bij de kant van het startskip op stuurbord voortgaan. Ik ben heel benieuwd hoe dat straks bij de boppertonnen. Zo pas in de B-klasse wie het wel staat dat bij de pinnen, die kwamen er beter uit. Ik bij de tonnen, ja. En later in de wedstrijd komen ze toch wat meer naar die balkste kant, heet het idee. Dus, toen zochten ze die kant op inderdaad. Het Lietse Famke die gaat ik oostdag. Ja. Lietse aan de Waard die gaat voort mij. Die draait de boppen, die gaat mij. Die had natuurlijk een hele goede start. Zij is het krekkel Lietse aan de Waard. Ik koer het inderdaad net goed zien, maar gele pas met Lietse aan de Waard die zit er goed bij. En ik denk dat ze dat wel even broeken kennen, want die zit toch wat in de achterlijn. Ja, die vallen wat zin inderdaad. Sander, Tol en 15e plakje, dus ja. Die kennen wel een goed resultaat broeken. Ja. En daar ben ik wel een beetje aan hun stand verplicht. Ja, want het schip had natuurlijk in de beginjaren van de Lietse A-klasse vaak kampioen was. Ja, toen we Sjoerd Kleinhuis nog de skipper. En die zit 4 boppen on in het vleugelklassement. Ja. En die zal inderdaad never nooit meer inhellen worden. Nee, dan moet de huidige skippers al even trots zetten nog. Ja. Ja, daar was goed in best in om het ik te behelpen, Johan. Maar... Ja, maar er komt niks meer bij in die verzekering. Dit is het. Ja. Ik sta op nummer 5. Daar doe ik op, hè? Ja. Ah, nee, dat steeds ik. Sjoerd Kleinhuis die zit 4 boppen on in dat vleugelklassement. En die zal naar alle waarschijnlijkheid net zo gauw inhellen worden. Maar wat we hier ik nou verrassend voor insjoggen, die lijkt precies achter het Lietse Famke nog onder de Lutgerdine smelterkamp. Dat is de Tietzelt leren. De Tietzelt leren had dit seizoen nog net zo heel veel dingen. Daniel de Bruin en volgens mij zijn tweede hier als skipper. Ja. Dat is een skip met studenten. Het is van de Amsterdamse studentenzeilvereniging Orionus. Ja, dat wisselt de bemanning nog wel eens wat. En dat is eigenlijk wel geweldig dat dat kan. Het had geen gevolgen van promoveren of degraderen of waarom naar een bepaalde klasse. De Lietse A-klasse is wat het is. En die vereniging had het skip gekocht en ze zullen er geweldig mee. En nu is er een bij met de start. Dus het ligt hartstikke mooi van ze. Ja, we gaan met een beetje vallen. Terwijl het Liet Famke en Lietje en de Wassen nog heel onhouden kennen. Ja. Nou, en hoe meer als ze nou richting de wal komen, hoe ongipper dat het wordt bij de boppertonnen. Er staat er net een hele bult te wien, maar dat is
Het is toch lastiger zien als die zwirren wat hoger moeten. Het ziet er heel mooi uit, zo prachtig die skippen. Eigenlijk gaat iedereen het heel goed van elkaar heen. Hier in deze Lietse A-klasse. Ja. Het materiaal goed. Het is de klasse met de meest... Dat wie altijd de klasse met de meest originele skippen. Ja. Qua lengte en alles. Vooral qua lengte natuurlijk, ja. In de laatste jaren binnen een hoop skippen. Ik alweer tot de maximale lengte van zo'n meter 10 verlengd. Ja. Want ja, romplengte is ik rompsnelheid. Ja, dat gaat nog één keer harder hoe langer dat je bent. En dan kan een hele meter al een groot verschil maken. Nou, we zijn bijna op de leelijn naar de bovenste tonnen. En de just aanbegeer nou ik al draaien. Die gaat overstag. Die denkt, wij kennen hem helje. Ik heb nog even penibel met de nije dij. Maar ik denk dat Abigail het redt. Ja, de nije dij stuurt er wat del. Want er gaan natuurlijk meer skippen overstag. Dus dan wordt het toch wel lastig om een gotje te zien. Ja. Nee, die moet echt del houden. Ja, dat is dan het nadeel. Als je als een van de hoogste skippen op stuurbord die kant uit gaat, dan kun je wel eens een kant uitklongen worden die is eigenlijk net worst. Dan komt pas een gotje achter het lietse famke. Ja. Dus dan zullen we Abigail hier als eerste de tonnenronde. Ja, Abigail die dik al een hele mooie reeks al zield had op nota. Zit ik bovenaan in het klassement. Maar goed, daar kunnen we nog net zoveel rug naar het lingen. Maar die doet het heel best waar Henk Frankenaar en zijn team. Dit zie je aan de worst dat die mat even wel een beetje heeg aanhouden om die tonnen te heljen. Ja, maar ze zit nog net echt onder het Lietse famke daar. Dus ze had denk ik nog wel vrije wien. En ze hadden begonnen erin, dus genoeg druk op het zwit. Ja. Dus net volgens mij helden ze die tonnen prima. Hele knappe prestatie van deze man en vrouw hier in de Wald. Het was om een ton. Het liet famke mat wel een beetje rond te houden van ze. Ja. Om het merkteken te rond. En daarachter is Sander Meter, die is draait. Sander Meter, een vriendschap met Akker, en die gaat er nou omheen. Maar wel vrijwel tegelijk met de Nijdij. Dus het is beide favorieten. Die je nou als vierde en zesde om vierde en vijfde om een ton gaan, die zit ik weer van in. Nou, dat draait al heel soepel omheen. Ja, in situaties. Nee, dat we juist er wel oors op heeg. Dat we toch wel een behoorlijke chaos, maar dat gaat helemaal super ingehouden. De opstekker zit er ook mooi bij. De opstekker zit er geweldig bij. Ja. We gaan even kritisch naar de west van de week. Een racer die je van de week nog ziet, die had er natuurlijk na zaten op zitten. Dus die had ze even streng tastspitsen, vermoed ik. Janne toch? Ja, Janne en Mette ik. Ja, die beide dochters. En de skipper Jelte Hoen, die leidt er mooi bij. Kijk eens. De zoon van Evert Jan Hoen, die had heel lang met Jelle Talsma zield vroeger. Hetzelfde als Scootje had, maar nevens mij net met die IFK's mij die of heel kwart, maar dat weet ik even net meer. Dat is juist dat Gautam inderdaad nou toch... Ja, die is heel gauw hoe stag kan. Het zie je plakje hier. Ja. Dus het is nou de vraag of hij de tonnen helpt. Dan zal dat wel wat taf vallen. De titel leren die hier krijgt wat heuger tochten. Die bent toch wel strijdend om de tonnen. Dat hier ik wel komt nog in beter verwachten. Het kanonsje drukt er nog tussen. Ja, dat is ook een hele mooie actie, zeilen. Ja, Jochem kan ik wel een goed resultaat broeken. Absoluut. En het is tussenwetten voor hen toch? Nou, deze komt uit de Lemmer, maar het skip had je er wel eens lijnen. Ja. Dus, volgens mij ben je hier goed bekend. Nou, dus ik een heel mooi om een ton, al hoewel. Nou,
maar met met skraapje. uitzien. Met skraapje. Ja. Ja, dat is wel heel sneu. Dat is heel jammer, ja. Wat wij, dat is een rekker. Ik denk het al. Heel taak. Ik was het net te seizoen. Maar ik hoop eigenlijk van net, want dan is het mooi dat ze hier even lekker maïszielen. Dat zal ik wel eens oors. Zie je, er gaat al een fluitje. Oké, dan is je wat klaverker. Dat is onbekend voor die, Frits. Nee, hoop op zegen. Ik had er 8 hier op zield. En waar ik toen de skipper in die tijd? Ik had er nog wel op zield toen we het nog net verlengd. Zie je, dan gaat het knultje al. Ja. Helaas moet het een rondje draaien. Ja. Ik had er nog wel op zield toen wie Ilke Boersma nog skipper. Ja. En later met Chris van den Berg en Emma Ruud-Vlieger. Ik had nou wel eens nachtmerries van Elke Boersma gehad. Maar die koers zo ongelooflijk die tonnen opsnijden. Ja, die mij heel wat is best. En de lijn ze achter ons. En toch echt een meters dat we hebben dachten, wat hebben wij verkeerd in? Maar dat die die koer het heel goed, Elke Boersma. Is die er wel wat onbekend, hè? Dat er goed heen aan de wingzielen koer. Ja. Maar Chris van den Berg, dat is nou nog steeds de eigenaar. Dat is een leadsband van de oude Chris van den Berg, een van de oprichters van de IFK's. Ja. En dit skipje is een van de weinige skipjes dat van oude begin met hetzelfde zeilteken nog altijd maïszielt. Dat is wel uniek inderdaad. Ja, wat skippen wisselen dan wel eens van eigenaar, van namen, van zeilteken. Dat zal een skip samen weer rondkomen onder een hele hoorde naam. Zo en dan. Ja. En elke skipper die had zijn eigen zeilteken vaak in het zeil staan. Zo is het. En wat Klaverke, dat is wel een van de oudste zeiltekens in de IFK's. Hoe komen ze aan dat Klaverke eigenlijk? Wist dat hè? Nee. Daar heb ik net een verhaal bij. Een weekend wordt het nog even. We kunnen dat eens even vregen. Ja. Misschien was het dus ook wel even tastig hoor, waarom het zo is. Dan kunnen we het even uitlezen. Ja. Maar ja, Klaverke fjouwer zit wel voor geluk, hè? Ja. Maar ja, Fred Imhoff, de bekende Olympische ziel, die had een boekje. Winnen is geen geluk. Nee. En geluk moet je afdwingen. Precies. We gaan nou het heel Wienserak al bijna hoorn voor de vasten. Ja, ik denk dat het Litie aan de Woord, die zeggen, krijgt daar heel bot in de tuigen helemaal slap hingen. Kan die dat tweede plakje horen of... Ja, het Lietse Famke gijpt hier om de tonnen en die is dan opschoten naar het tweede plakje. Ja. In Friesland zit er ook aardig bij, Joert. Het woer nou net echt van de weken. Hele mooie piepster, hè, de vriendschap. Ja, het is een van de mooiere. Ja, hij had ook een tijdje uit de running west wat wedstrijdzielen betreft. Als je nou komt pas de Litie en de Water in beeld. Ja, die had een hoop verschil. Hij had wel natuurlijk wel recht op Romte. Dit is wel een interessante situatie hoe het hier voor jou dik om tonnen gaat. Dan is het de Gijptonnen, dus het is nog net... we gaan nog net het kruisrak in. Binnen het skip. En soms is nog maar voor jou een omheugje in het volgende roemwinserak. Als er nou mooi oorsnijdt, dan kan er dit hele kakje nog fabio hoor. Ja. Ja. Want hoe roemer een ton, hoe meer meters als het zielst vanzelf. Mm-hmm. Nou, dan zagen we krijgt dat Litie aan de Wal best wel dicht bij de ton gijpt. En dan komt ze ook een heel eind onder. En dan is even de vraag, kan de broekophouder, die zit er vlak achter zich. Misschien had die daar wel heel wat profijt van.
Luciano was er hard heel gewoon. Ja, en terecht. De tijd soort leren die schoten omheen. Achter de lucht in de smeltenkop. Ik ben echt al je groepjes op het ogenblik. Ja. De middenmoot hebben we gewoon en dan komt de groep met de achterste. Ja, precies. Ja. Maar dit zit nog heel dicht bij elkaar, ja. Zo breed uit. Nou, je ziet het nog even hoe het nooit volmaakt alles er rond doet om de tonnen net te rijden. Wij konden het hier net heel goed zien. Ja, hier misschien even. Kijk achter het zwart. Maar die umpire die had het zien en dan is er geen twijfel meer. Ik denk dat ze op de klaverkik wel scherp wien om te zien van wat gebeurt er voor u. Ja, wat los van het feit dat ze natuurlijk de umpire had, ben we met koers skietrechters. Als een wat fout doet, dan ben we vaak heel gretig om te zeggen, rondje draaien, dan heeft het fout in. Ja. En nu pas gaat het gouden mascoetje om de gijpton. Ja, Diana die zit eigenlijk een beetje in het middenveld in het klassement op het ogenblik. En dat Sjus Joert eigenlijk ook weer een beetje ontstien. Ja, en van wat een beetje rekening in, als het deze wedstrijd zield is straks, dan ben we oeren helden. Ja. En dan keer dat wel hut, ja. En dan had ze nog wel een erg betoefde adviseur aan boord. Die ook nog wel kampioen was is in de SKS. In de naam van Albert Visser. Hetzelfde achternaam, geen toeval, hè, denk ik. Nee, dat is Omke van Diana. Ja. En de soort zei ze van... er moet wat meer varinzield worden, maar... Ja. Dan zien we de twee famkes. De geek goed omhoog bij de gijp. Ja, dan ben ik de jongste net meer daar. Dus nee. Dat is ook wel noffelijk dat je net de hele tijd hoeft te bukken. Ik zag overigens geen slingers in het tuur gingen, want de skipper is Joertje. Ja. Niet de jongens maar. Hoe oud wordt er? Is dat er? Nee, dat weet ik niet. Oké. Maar ja, dit ziet ook al heel lang mee, hè? Ja, het is een van de Nestors. Ja. Het is een van de Nestors op het ogenblik. Nee, volgens mij vanaf 2001. Dat zullen we even nice in kennen, maar... Floris Bottema die is er inmiddels met mij stopt. Ja, nou is... Dus dat wie wel de oudste in het hele vloot. Ja. En ik denk dat Pieter nou de grote Nestor is. Ja. Nou, 2001 inderdaad. Nou, dat is zijn 24-jarig jubileum, hè, dit hier. Ik nog. Ja, jeetje, nou, ken het op. Nou, dan moet de bemanning er alles aan doen om varin te komen. Nou ja, het is natuurlijk geweldig dat Pieter Jans met het kanon nou zit mij. Ja. Ja. Maar dat ding is op een keer wat oors hoor. Want ja, maar daar lijkt het inderdaad nog net echt op. die kunnen... Ja, de winnaars die sleet mij het kanon nou zitten. En, dat is toch wel een hele eer. Ja. En goed voor het klassement. Zeker. Ja, dat wordt altijd keurig georganiseerd hier in Sleert. Man al je mooi in de uniform. In een traditioneel uniform. Ja, vroeger wie het nog bij de Monen en met Sint-Wurg is bij de feesttent. Bij de feesttent. Ja. Nou, ik Abigail rint nou iets uit, had ik het idee. Ja, de kopgroep tekent zich al wat aan. Nou, hier zien we heel mooi dat het Lietse Famke iets onder die tonnen wijzakkert. En Sander Meter die steelt hem heel skraal aan. Maar goed, die had natuurlijk net zo heel veel gong. En hoe meer gongers had, hoe meer druk als er op het zwet komt. Dus het vertekent misschien ook wel wat. Het zou me zak kennen dat straks de vriendschap ik in diezelfde lijn
weer omzakkerd. Maar dat is juist maar hoe belangrijk dat die beneden met zijn boeien de onder met zijn tonnen is. Want als Sander hem heel goed scherp onderhellen hier nevens het Lietse Famke, dan had hij gewoon macht over het Lietse Famke. Die kan dan net meer vrij draaien uit dit wel. Nee. Zeg ik dat het Lietse Famke een mooie vlagen in kreeg. Ja, ik zeg het ik krijg even. Dat helpt natuurlijk wel voor hem. Ja. Dat jouwt, ik ken er mooi wat hichtjes ziekje. Precies, dat jouwt even wat extra druk op die zwurden. Die krijgen wat meer weerstand. En dan flint dat skip samen wat heug bij de wien op. En dan is juist de jongelui van de opstekker er mooi bij zitten, Joert. Ja. En Litsje in de Waas. Ik nog steeds, hè. Die zit hier heerlijk voorin. En de opstekker die zie ik mooi skraal de ton onder. Dus een Lietse behendig skipje. Dus ik denk dat ze dat heel goed kennen. Maar met iets wat leren valt er wat onderuit. De opstekker is een van de weinige skippen die ooit bij New York zield had. Ja. De manning had er van de week nog maar op Omroep Friesland West. Die had zit een grote schildering in de Durgsloek net volgens mij. Ja. Die hebben we de Zwanenboom, Siert Boerstra. Een nijskipper in de vloot. Ja, en we hadden van de week al, hij had al jeder steward, dus hij is natuurlijk net helemaal onervaren. Nee, vorig jaar zie ik al aan het helmhout. Ondanks dat Riemer de Graaf toen nog de skipper weer. Ja, de Lutter in de smelterkop die is te 4 bij de tonnen bijzakken. En die zal onder de skippen bijzakken en de broekopholder nog volle meer. Ja. Dan rest er volgens mij maar in je mogelijkheid draaien en hoe bakbord voortzielen. Want nou is het echt heel goed in de smargewing van al die oren skippen. De broekopholder kan nou even net draaien. Nee, die kan ik net draaien, dat hartstikke leuk hoor. Ja. Maar ik denk dat Bernd... Maar de Nijedij die ziet in ieder geval op het tredder plak op dit moment. Ja, en dan geven we nog even naar de skipper van de Nijedij. Dat is ook erop nog, maar dan geven we nog even naar Sjen. Leuk. Met wie hebben we hier het genoegen? Ik ben Harm van der Weijden en we staan hier op Scootje Nijedij. Ja, vorig jaar ben je hem treden worden, juist de eerste. Wat binnen de verwachtingen? Nou, we willen aan het eind van de week zo min mogelijk punten verzamelen. Onze doelstelling is sowieso om bovenaan het klassement te eindigen. We hebben wel een moeilijke start gehad deze week, dus we gaan er nog flink voor knokken. Ja, zo'n eerste plakje, wordt dat nog vierd? Ja, zeker. We waren natuurlijk dolblij toen we over de finish kwamen. En het zonnetje scheen, er was wind, het was lekker warm. De wimpel die mocht in de top van de mast. Dus we hebben gisteren een mooi feestje gevierd. Ja, zeker. Het vastseizoen, waar heb je hem daar op traind? Nou, vooral onze nieuwe grootzeil. Daar zijn we flink mee aan de gang gegaan. Met name de trim, het licht weer is voor ons een enorme uitdaging. Gaat wel steeds beter. Maar zoals vandaag, windje 2, windje 3, dat is toch iets waar we ons iets comfortabeler bij voelen. Ja. Dus zoals het gaat steeds beter. Waarom merk je dat? Nou, misschien wel leuk om te weten. In het team van de Nijedij zitten meer vrouwen dan mannen. Ik denk dat dat heel uniek is. We hebben ook een hele diverse ploeg. We zijn goed georganiseerd, we bespreken goed voor, we bespreken goed na. Dus misschien is dat wel een van de redenen. Ja. Wat is nou het doel van dit kampioenschap van je? Nou, we willen gewoon zo goed mogelijk varen, zo hard mogelijk varen. Tactisch goede beslissingen maken. Van tevoren ook goed nadenken over de wedstrijd. Waar liggen de kansen? We kijken ook naar de C en de B. We zijn ook heel erg blij met jullie beelden van de IFKS TV. Daardoor krijgen wij goed inzicht in de wedstrijden. Het is wel een voordeeltje als je later op de dag mag starten. Dus dat is echt helemaal top. Daar zijn we super blij mee. Ja, leuk om te horen. Hartstikke bedankt voor dit interview. En we wensen je maar alle succes daar. Dankjewel. Jullie ook succes. Meer vrouwen als mannen aan boord. Misschien is dat wel de sleutel tot het succes. We hier op de Engel in de Smelterkop ik altijd in ieder geval wie het een evenwicht en soms ik wel meer vrouwen dan mannen. En dat gaat er altijd heel goed bezield. Dat pakt het ik net uit, hè? Als het nou een vrouw of een man bent. Absoluut net. Het om de kwaliteiten. Ja. Alleen nog, ja, het fysieke speelt soms nog wel eens een dingetje, maar want als dat bij Hudde aan de grutskoorts is. Ja. Maar dus, we hier zo pas al even bij de ronde van de boei met de broekophouder en Bernd de Kneut van de Lutgediende Smelterkop. Om een extra klap te maken en dat had er uiteindelijk ik dienen.
Dus Bernd is vandaag eigenlijk regong naar de tonnen. Ja, er ben meer skippen, hè, als dat dan toch wat in die achterijn zit, dan loont het de moeite wel om foto's te gaan. Maar toch zeggen we van de morgen dat aan de kant van Balk dat er toch wat meer winst hier. Ja. Ik weet net hoe het op het heden is, dus. Maar ja, dat zien we straks in. Ik denk dat er in de voorrijn van het veld net volle verroerd. Abegeer, het Lietse Famke, ben heel goed om elkaar wegen. Dus als die doggen wat ze doggen matten, vooral de kop erin, dan liet hij hem net het zies van de bal eten, om het zo maar even te zeggen. En dan bloedt hij gewoon van rondlezen. Ja. Maar ik weer, Sander Meter op de vriendschap, die just nou toch wat heger zielen onder wien dan door het waar. We zien als ze daar hoe sta in, dat ze er nog Vardel kennen. Ja, maar dat is wel mooi dat hij erbij zit. Sowieso is dat een kanshebber van het klassement. En als er 2 voor ons zitten, dan hoeft het Abegeerse scootje maar op 1 te verdedigen. Ja. En nu moet ze met 2 rekenen. Ja. Dus voor de spanning is het absoluut goed dat ze met z'n 3 voorin zitten. Politie en wat, je mooi heug in de bakkelslag en het Abegeerse scootje. Nee, dat is net het Abegeerse scootje trouwens, dat zeg ik verkeerd. Maar, je kent het hele veld mooi zien op het track and trace. Ja. Het Lietse Famke ging eerst door stag. Die zal nou oer stuurbord var de vriendschap delgen dat het kind. Dat kunnen we nou moeilijk inschatten, maar wat het feit is dat het Abegeerse scootje die had erop anticipeerd en die is meedraaid. En dat lijkt me een hele logische keuze. Dan kerst het nou een beetje zien, dat doet en inderdaad dat Lietse Famke mat nu achter Sander Del. Ja, ja. Het is helder. Dus dat weer wel een goede klap van Sander. Ja. En de anderen draaien hier. Zullen we hier in beeld. Ben dit de kanon Sitterswest Gautam Scootje 2 keer. 25 en in 23, maar wel met verschillende skippers. En in 2024 had je Jelle Talsma hier het kanon uitscheppen. Ja, het Gautam Scootje dat het altijd goed is. Ja. Verleerd. Ja, Andries Brouwer zielt nou verlang waar in de SKS. Zo, het Lietse Famke, die draait er nou voor de Nijdij. Dus dat zo betekent dat ze best wel een einde achterzakken zijn. En nou heel goed oppassen moeten dat ze net naar een 4e plakje zakje. Je ziet wel mooi hoe het... En nou komt ik al bij Sander. Je moet nou ik al draaien voor Sander. Dus Sander had daar goede zaken in. Een goede slagdien inderdaad. Goed gong erin. Dan komt nou ik boven de zeilen van Abegeer uit. En Abegeer mag natuurlijk na die stag weer op gong komen. Dus ze moeten allebei nog een keer een slaagmeidje om de bovenste tonnen te ronden. Ja, en daar is Sander Meter op dit moment baas in. Ja, die leidt er nou vaak. Het is weer een hele mooie slag van de vriendschap. En daarmee hebben ze eigenlijk Abegeer een beetje uit de tent lokt, denk ik. Dan maar 2 keer mij te draaien en dan had een keer extra oestag west. Het is toch dat het snelheid kost. Heel mooi ding. Het bloedt een mooi speeltje, hè? Dan zou dat zien natuurlijk op deze manier fantastisch. Hier hebben we de Lietse en de Watson mooi in beeld. Er zitten 2 geelers op. Die ene gele die zielt ik nog in de SKS bij de hele mannen. Met een grutskoord en er zit nou op Lietse en de Watson bij de Lier. Ja. En gelukkig hadden ze dezelfde achternaam, maar dat is verder net verwarrend of zo, hè? Nee. Beide Pasma. Oké, de beide skippen die tobak met de gang, de vriendschap en Abegeerse scootje binnen stag gang. Ja, en de just nou ik de vastsprong die de vriendschap niet neemt, hè? Ja.
Want nou komt een keer ik nog weer in de... Ja, die komt... Bak wat situatie met het Lietse Famke. Ja, en de Nijendij natuurlijk. En de Nijendij. Dus dat gaat in één keer nog 2 plakken. De Nijendij gaat dus stag, want die zal ik naar de tonnen willen. En het lijkt alsof de Lietse en de Waardster de tonnen wel onrennen kan. En nou is even de vraag, die had het zeil op bakbord. Wat zo dat geweldig was, als die de gong houdt en die skip hem al je achter hem del dwingt. Dit wordt een hele interessante boerronding. We dachten, krijg nog nou ze ben voet, de beide kaprinders. Het wordt spannend nou. Het is helemaal niet zo. Dit is super spannend hier bovenin. En ik ook in ze draaien van de Lietse en was het dan nog. Ze moeten weer naar de gong komen. Ik ben heel benieuwd hoe dit uitpakt. Sander die is in ieder geval van jou naar Ian. De Nijendij gaat achter de Lietse en de Waster. Daar komt de Lietse en de Waster. En dan moet de Nijendij inderdaad als rond de Jan. En Abigail liet hem ook al vallen. En dat Lietse Famke, wat zou die doen? Want ik denk dat hij er van Del kan. Wat ik gele weer, dat zoek op een tonen sturen. Want dan mag ze achter, ja, het is nou al te let natuurlijk. Maar ja, ze kennen Vadel. Maar het is krap. Ze houden. Ze bloeien rustig. Mooi draaien. Zeilen vol, dus het kan in principe goed. Nee, in deze route is Abigail toch wel de grote verliezer. Ja. Die lijkt prachtig op kop. En nou via de beton straks super tukkelijk met de Nijendij. Dus via de 5e plakje deelt. Wat een mooie wisselingen hier. En de Lietse en de Waster die je dus lekker mooi boppen inbloed. Die wiet zich aardig stand te houden hier. Ja. Fantastisch. We moeten de wedstrijd in dan net dingen. Dus ik denk dat Frank nog wel eens even tegen zijn mannen zei: jongens, kom op. Ja, we zijn nog maar een jaar onderwijs. Ja, de sfeer, de mentale sfeer wordt natuurlijk ook even anders. Je lijnt op kop. Ik denk, nou, dit zullen we uit. Het skip is een mooi snel skip, niks aan de hand. En enkel is hij via de 5e. Dus dan moet ze even schakelen natuurlijk. Ja, vooruit zullen jou het altijd in de oren gemoedsstand dan achteruit zielen. Ja, en dan gaan ze nog vooruit zielen. Of de Nijendij verdedigen. Dit is het in één keer weer heel druk kregen. Het is nou inderdaad... En dan gaat de Zwallebom. Juist er nog heel ongelukkig, 2 mannen boord. Loeren te stikken. Mooi skip, hè? Ja, prachtig. Ja, althans, maar hadden we weer een mooie staat weer ombracht. Ja, die had dat heel fantastisch zien. Mooi lieds achterdekje. Super wat de lieds had die allemaal zijn laten. Kijk, weer vaststellen. Ja. Zie je met de tijd dat leren lid is het boppers wordt nou ik al. Ja, dan zie je dat wel eens vaker. Ik denk ergens van die wetterbeweging, zoals dan remt dat heel bord ligt mij. Ja, hij kent ik van het skip houden. Ja, en zij, ik heb wel eens het meeste dat een beetje nog om net uit de bocht te vliegen als het ware. Maar goed, is dit zoveel druk in die tuur. En ik denk dat het wel wat afvalt. Maar er ben meer die het doggen. Gautam op 8. De opstekker daarachter. De opstekker is iets achter het zakken. Ja, die is van size naar Njoggentakgong. Ik ken net eerlijk diezelfde gonghouders die orenskippen. Maar ik vind het wel heel geweldig dat ze er zo bij zitten in het eerste deel van de wedstrijd. Het klaverke wat er nou aankomt, had ik toch wel fjouwe plakken inhalen. Ja, maar dus zei kijk, dat skip is wel verlengd, hè? Want hoe lang... Het is in 2000 Sontje is het verlengd naar Sontje meter 10. De maximale lengte. Ja, volgens mij weer die 50-34 omtrent in. Die van de Lietse skipkers inderdaad. Ja. En ik ben in 2018 na de verlenging ben ik erop kwam als fokkenist. En dan weer de rondte hè, op dek. Ja.
Nou, Ilke Boersma had wel eens Jimmy zei van, dan hier ik zielt in de SKS en dan kwam ik op dit skipje. Hij zei, op Vardek net te vier naar Varent daarin, hè? Want dan valt het er Ja, precies, ja. 120 meter skippen. Ja. Broekopholder. Had ik wat meer van inzetten in het begin van de week. Had ik lastig hier. Maar Ilke is wel eens bij het Klaverke vierde west in het eindklassement. En wij zijn in Njontje, Njontje ben wij vijfde west. Naar Klaverke. Ja, daar had altijd heel goed zield met het skip inderdaad. Ja. En van Kees Meter nog een skofje op het skip zield. Kees Meter met I&E. Ja, de I&E, ja. Die namen de orenmeters, de mee-eters, de dubbel E. Kees Meter met I&E uit Grauw, die had er ook op zield. En dan hebben we dan meters H. Dit is de Lutgedina. Ja, Lutgedina smeltkap. En daar komt de jarige Jet aan. Slingers nog steeds net in het zeil. Nou, ik ken bijna, ze weer een zoontje, zo pas, en nou treetje. Oh, dat gaat de goede kant op. Dus dat gaat hartstikke mooi, mijn man. Ik denk dat ze het kunnen onroeken. Dan zullen we de Friesland links in beeld, dat is het oude meterskip, hè? Ja, die is in 1947 in de familie, bij de familie Meterkamer. Dat had Lodewijk toen kocht van Bouwen van Kijpema. Uit Jennewoord. Ja, het is ook heel leuk dat ze dus alle peren in meistelen bij het ziel met Koningsdag in Jennewoord. En omdat het dus een Jennewoordse scootje is, hè, van wel eer. En de Friesland die wil ik dan wel eens het bopperswut in dan. Dus we kunnen even zien als ze dat weer doen. Hier is het krekkeloor. Nou, zo. Ja, ik weg. Ja. Ik heb in twijfels over de functionaliteit daarvan. Ik. Sinds de kerst het bopperswut er wel eens ingooien, wanneer bij onjiptes het benedenswut te heeg op lukt worden mat. Bij onjiptes. Dat is toch nog een beetje kielvorming harst. Joost zit Joert ik net op de plakje waar de jet. Nee, dit is ik even mist inderdaad, maar. Die komt nou eens 16 om de tonnen. Ja. Dus als ik wel een kans heb van het podium, als je wat te vaak van dit soort dingen, dit soort grappen had, dan is dat gauw het beeld. Dus zo wat Litse Famke. Litse Famke drok in strijd met Sander Meter van de Vriendschap. Ik denk de Friesland en de Litse Been die gaan beide wat omhoog. Sebastian Milder liet hem net ouddekken. Ik wil hem net ouddekken lekker. Nee, die hier wat loeven. Ja. Ze willen binnen het skipblauw natuurlijk. Bij de volgende boei. Ja, dat is natuurlijk heel belangrijk nou. Hè? Want het is, we gaan nou dus vandaag naar de benedenwetse boei. Omdat we dus in de... Ja, ze is toch maar in een frikandel zitten. Dit soort Sjoerd Kleinhuis ik een mooi beeld vinden. Denk ik wel. Namelijk altijd krek even achter dus. Oké. Ik ben bang dat hij het leuk vindt dat ik dit zei, maar... Wat aan, hè?
Dus de ene vak zit wat mooier bal dan de oren. Dat is natuurlijk ook een hele kunst om die vak vol te krijgen. Het is roemelwien, het is, of is het plat van de mensen, beziek wat roemelwien te zien natuurlijk. En het is natuurlijk zaak om op die loertedruk te houden. Dan is het wat lichter waar, maar we zeggen het juist bij de opstekker. Te letten loertedruk en de volg weer ellende. Maar jongens, juist wel dat het hele veld ik weer in de kwannenskoot is. Varing. Absoluut, dus er lijkt helemaal geen in op kap op dit moment. De vastsprong die Sander zo pas nog hier. Dan zult er wel als eerste om de boei gaan, maar... Ja, en daar zit de Zwanenboom, die zit daar ik bij. Ja, hoe is er nou om het tonning in? Dat is wel mooi om even te zien. De Zwanenblom is de naaidij ik al voorbij ging. Ja. Het Vaderwiense rak. En de eerste treien, die zullen ik dan wel eerste treien blijven. Want Henk die mat een gele rond te Jan. Om die boei te ronden. En eigenlijk in de Nijdij, die gaat de stuurt er achter Del. Het is natuurlijk een beetje een gokje, maar ze lezen zo achter elkaar bij die tonnenwei. Dat er bij boeten die cirkel komt. De Nijdij die hier er haast tussen kent. Maar dat doet natuurlijk een gokje tussen de Zwanenboom en de tonnen bedoel ik daarmee. Ze wegen het er net op, lik ik het op. Het risico net om. Nee. Maar er hebben wel eens hele interessante protestsituaties geweest. Dat ze zij zo'n dikke maar tonnen en dan... Ja, op een gegeven moment houdt die cirkel op en dan ga je dus helemaal geen ruggen meer. Terwijl ze dat wel vaak menen. En de Nijdijk is er achterdel en die kroept er wat onder. En dat is eigenlijk net voordelig. Nee. Het is een hele onvoordelige situatie. De fok klappert ze smarige wien van al die skippen. Ja, heb ik eerst een scootje get voort naar ree. Ja, dat zou net het luxe wezen, vermoed ik. Maar ja, die wil toch de vrije wien houden. En daarmee wordt de keuze van de Zwanenboom natuurlijk iets makkelijker. Die kan trotsielen. En de Nijdij die zit daar onder de Zwanenboom. Dat is een hele vervelende positie. Ja, want het iets dat leren kende boei nou mooi oorsnijden. Ja, en alle romtevaar. Dan zit ik als soerde Nijdij wat stadiger in en daar wollenstag in. Dan komen ze in de knel naar de iets dat leren. Als ze op die vol de bak moet lezen, dan hebben ze natuurlijk voorrang. Maar de oostag moet wel oud maken worden. Shit, je let even weinig romte tussen de tonnen en het kip. Ja, heel goed gedaan. Keurig. En dus juist bij die studenten een hoop vrouwen aan boord, hè? Ja. Het is al wel, ja, nevens 20, 30 jaar verliezen is dat wel heel oorzaak. Ja, ja, die kunnen natuurlijk lekker goed, misschien wel beter zien als mooi. Dus, die vrouw zit ik mij. Ik doe dit ze A-klasse. Ja. Ik heel goed zielen. Die is mooi, jeetje trouwens. Tje? Op de rustdij. Ik feest. Ja. En die zuster. Ja, die zielt al heel lang mee. Het ze vorig jaar nog mee in de kranten staan, hè? Dat, ja. Annette. Ja, Annette Koopmans. Die zit op een sterke jerk en vroeger op Engelina. Ik denk dat, ik weet het tel, ben ik kwijt, maar Annette zielt al haast 30 jaar mee, denk ik. Kan het klaverke wat heger aanhoren om een onval te plegen op de opstekker. Nou, dit is wat ik moest me dus altijd met klaverke die, hè? Ja. Dit is wat ik bedoelde. Ja. Dit is heel frustrerend. Hij zei je best niet om die tonnen goed te ronden, zodat je te hoen dat nou denken zal. En toch komt het de hoop op zich en het klaverke krek wat heuger uit. Je kunt net meer vrij zielen, je kunt net zo stag als dat worst. Nee. En wij dienen dan ik wel om de fokten even wat naar het midden te loeken. Ja. Om wat hicht te pakken en dan vervolgens weer in de hoeken. En dan de gong weer een maatje. Ze boppen in de titel leren uit het Riegieweigang. En een Nijdij. En dat is natuurlijk wel logisch dat ze doen, maar het is juist dat ze een heel lang verder zielen maken, want ze binnen natuurlijk volle jeppen die maar in zakken. Dus dat is een heel onvoordelig stukje west van oude beneden mensen boei van het schip de Nijdij. Ja. Maar die titel leren zit natuurlijk ook al heel lang in de Lietse A-klasse, hè? Ja,
die had ik nog wel in de grote klasse zield. Ja, want waar komt het skip ik al waar wij? Ik vermoed dat je dat wel wist. Ja, ik zou net uit de hollen, maar in ieder geval Fred Talsma had er vroeger ik nog wel op zield. Ja, dat bedoelde ik. En samen met Ulbe Zware. En die had ze inkwarten tot zoontje mee te zien. In plaats van verlengen tot zoontje mee te zien. Ja. Nou ja, dat is natuurlijk bij de Friesland gebeurd, hè. En de liefdewoeks is, maar ze heet het skip vroeger het Amerikaanse goedje. Ja, die hadden we al in de A-klasse zelfs zield met Delmer en Jelle Los. Ja, het skip weer toen van Lolle Skakel, nevens mij. Ja. Mooi om te zien dat de Friesland en de Twafamkes de turen precies spiegelen. Ha? Ja. Ik denk dat de Twafamkes in ieder geval qua tuurvoering dat op dit moment gunstig gaat. En die hoeft net meer dicht bij de ton op te gijpen. Nee, Friesland zal het wel matten. Zo krijg ik ze, die matten nog een keer gijpen. Ja. Dan kennen ze de fok wel inleiden, eruit helje. De loerte. Een hele interessante situatie hoe dat dan bij de tonnen gaat. Ja, dus juist ik dat ze de tijd nemen om de fokkenloeten netjes uit te halen. En dat is ik prima, die vakloeten dezelfde kant staan. En Bouke, die kende ik nog wel het voordeel van haar. Ja, maar het liet ze bijna. Het lijkt het haast of ze de tonnen heel goed voorbij zielen. En dan is ze pas over die 3 skipslengte. En als er een gotje is om erin te prikken. En ik denk dat Bouke dat nou ik dwang ken. Bouke van der Vaart. Maar hij doet het net. Nee, maar hij gaat wel achter de Friesland on en daarmee had er wel de 2 famkes te pakken. Hij had bij die oorskip hartstikke gelijk natuurlijk. Ik zei even te woord naar de Friesland, maar hij had die oorskip wel even te pakken wat dat dan gaat. Ja. Zien hoe dat uitkomt, maar even iets famke. De 2 famkes hadden te pakken en de welvaart zit er. Ja, de welvaart zit er nog tussen. Ik zie nou het zeiltekentje, maar de kerst natuurlijk heel goed herkennen aan de roze shirtjes. Hè? Zeker, ja. Heel markant altijd op het wetter. Ja, had ze al jaren. Dan kunnen ze in een feesttent en een bemanning maar een beetje bij me kan sprokkelen dat ze naar Hoel zwollen. Ja. Nou, daar hebben we de koprenner. Ja. Ja, hij had nou toch wel aardige afstand nam en het schip heeft een beste gongering. Ja, die varen een mooi stuk sneller. Ja. En ik Heger. Ja, sneller dan Heugen inderdaad. Ja. Dan die Twamke. Alhoewel in het middenveld de Zwannenblom en Gautam Scootje ik goed dicht te pakken kennen. Ja, en die had daarmee dus minder afstandsschild. Hè? Dus ja. Die hadden daar waarschijnlijk een hele mooie aansluiting mee. En mij komen ze nog varen het eerste scootje. Als het goed is, zal die daar van Rios in beeld komen. Hier hebben we pas Joost Terpstra bij de benedenboei. Avontuur in het heeg. Maar hij kan wel boven Pieter Jansma. Pieter Jansma is daar bij de... Ja, die had een behoorlijk godless liggen. De verliezer. Ja. Ja, daar is het gelijk. De Abegeer die gaat er achterdel. En Zwanenbom krijgt hem nog heel mooi. Die klopt zuiver wat hem heugen. Heel zijn.
We zijn haast 50 minuten onderwijs op dit moment. Sure. Dus ik denk dat er al wel een rondje in zit. Dat is toch wel mooi werken. Absoluut, ja. Dat ziet er in het algemeen wel aardig kwad altijd. Ja, meestal zo'n 4 kwartier. En dat is vrij kwad. Dat ben ik met de Inges. Maar aan de andere kant, dat ik wel op een gegeven moment in de rek trek wat uit. De spanningen er wat uit. Ja, dat dacht we krijgen dus ik even. Maar de just hier inderdaad in het middenveld. Ja, maar er ontstaat wel een interessante situatie. Dat dus de vriendschap die zielt 4 op kap. Daar is geen twijfel over. Maar de Zwanneblom en het Gautum Scootje kan volle heugen zielen. Als het 12 famkes. Als het 12 famkes. Nee, als het Lietse famke. Een Lietse famke, ja. Sorry. Al die famkes. Had die dan de tonnen oorzield en daarmee vast het lange afstand oude lijn. Ze komen in ieder geval een stuk dichterbij, die horen. Gautum, ik heb nou toch oerstag. Ja, die pakt hier de stuurbootslag inderdaad. Zoek ik een beetje les van de Zwanneblom misschien, want die smarge wind die gaat net alleen naar lei, maar ik naar loef een beetje. Dus als er wat achterom punt, heeft er altijd wat les van. Maar als de Zwanneblom daar inderdaad helpt. Ja, dat zou wel een boppenslag werden. Ja, en ik was zo'n liet slagje meisje. Ik denk dat nu vallen ze wat stil, had ik het idee. Ik heb het Gautum Scootje alweer start. Dat gaat wel heel vlug. Dan ben ze waarschijnlijk heel zeker van hun zaak dat ze hem helpen. Want als ze nog een klapmeidje maken, dan ben ze 4 keer door staan in het cruiserak. En dat is wel te volle, vind ik. Kijk, die skippen erachter, hè. Die had dezelfde koers richting de boei. Dus Ja, de Tietsel leren die draait er nou ik, nevens mij, die beziekert het ik. Ja, daar heb ik net, hè, als waar die dit ontsteens joost, net de 4 trossielen. Welke meter die spakkenkerst is winst. Ja. Nou, dus je hebt een vak bij de Zwanneblom wel wat klapper in. Ja, die moet heen. Dat is nog een heel lijn van... Oeh, de Friesland had de vak naar beneden. Ja. Die hebben dan al finished. Nee, ze zetten er een vak op. Sure? Ja. Even een vakwissel. Of dat er wat oors nog wel weer met de vak. Ja, want dan hebben ze hem wel heel snel wisselen. Dat gaan we net maar echt meekriegen. Nee. Zo, dan keer het Litse famke met gong om het tonnen en de Zwanneblom die het al de hele tijd de vak wat klappen in Gautum en Scootje ek. Ja. Die gaan beide te krap de tonnen onzield. De Zwanneblom die gaat ook stag. Dat maakt nou even, want als ze nog langer wacht zit dan... Ja, maar zo, hoe stak je? Dan komt ze in de kniepen, maar je liet je in de waster. Ja, dat is achter Delmatten. En dit zit er heel... Dus hij zullen... Ja, dat is te betiet van een opzitter, lijkt het mij. Ja, ze komen nou helemaal stil te lezen. Ja. En dan is het maar de vraag of ze überhaupt die tonnen heljen. Ja, ik denk als die een verlies nemen mast en herpakken, oestag en zielen. Want dit wordt een hele moeilijke exercitie wat ze hier aan het doen binnen. Als je aanbegeert, die denkt ik van, ik mat dat klapje een beetje. Ja, natuurlijk, die is nog volle 40 fort. Ja, en dan gaat Gautum ik al. Ja. Dus ik ben bang. Ja, dus ja, ze nou geen ja, dat de keuze maakt. Nou, maar dat is ik. Maar goed. Zo kennen ze het nog heljen. Ja, alle gong eruit, hè. Dat is... Maar ja, dat betekent dat Lietje aan de Walster mijn gong een tweede plakje had. Riemen de Graaf, de skipper verleden hier zit wat verdwaasd op het voordek. Maar ja, dat helpt ik net echt. Nee. Zo, Diana Visser die had gong en die gaat ik wel een stag. Dus ze had zichzelf wat in een benarde positie manoeuvreerd. Ze lezen helemaal stil. Ja. Zo, zij zullen gong zullen oerstuur wordt, maar dan hebben ze dus wel een probleem straks met die andere 2 bakboten skippen. Nou krijgen ze pas wat wien in de vak. Ja, maar ze lezen daar volledig verkeerd. En als ze draaien, dan gaat het heel langzaam, ze hebben daar... Nee, dat hebben ze zelf helemaal verkeerd inschatten. Ik dan een bakboot-stuurboot situatie. Ja. Matter hoe sta, want dan. Ja.
Ik kan het roer wassen, maar als ik geen gong has, helpt het ook net. Och. Ja. Ja, dit is... En Abigail gaat er daar onder terug. Ja. Hoop ik eigenlijk voor Abigail dat de Zwanenboom net de volle wien pakt en helemaal afvalt en hun op het tonnen zet. Want dan zou het drama compleet wezen. Tje, dat gaat Abigail. Ja. Nou, dan moeten ze wel de wien uit de vak halen. Behoorlijke misverslag van de Zwanenblom. Abigail had het op die jongen. Nou, Matt is ik snel niet, meidje, want dan vallen ze alsnog op de tonnen. Ja. Daar gaat er al. Fuck los erop als ze daar. Ja. Misschien laat ze mij weer onlopen dat ze er omheen gaan, maar goed. Dat zou wij eens direct bij bemoeien, maar... Ja, ze gaan krek halen. Ja. En het kost ook een soort kracht. En fysiek, mentaal. En ze lijnen er zo mooi bij. Nou ja, herpakken en doorgaan. Inderdaad. En dan gaan we de studentjes weer. De opstekker. Hoppakee. Niks aan de hand. Mooi gong houden. Zonder plakje, wat geweldig. Helemaal prachtig. Dan lijkt het wel dat hier in de midden toch ik nog wel aardig wat winst heeft. Just de vlagen in ieder geval daar wel mooi. En uiteindelijk hier de Zwanenboom er heel lang profijt van, maar die gaan ze toch op het einde gaan ze dat behoorlijk verschieten. Vaar op de opstekker van de Klaverke zit Ruud Vlieger. Nee, van de skipper Ruud Vlieger. De Alja-vliegers. En hun paken Caesar. Hun paken, dat wie ik een Ruud Vlieger. En dat wie een van de man van het begin van de IFKS. Die ik in de keuringscommissie zitten. Maar mooi dat toch zo wel troljongen werd, hè? Dan, ja. Ja, dat was wel een mooi verhaal met die oude Ruud Vlieger. Die was nogal kritisch. En daarvoor had ze hem in de club maar ere lid maken. En toen hoefde er net meer in de functie te blijven als die er hier. Wat promoveert werd het? Wat promoveert. Ja. Dat ben nog samen met Berend Hof. Maar dan in die wien toch weer heel even ronddraait. Hè? Dat die skippen onder zijn orenhoek weer... Nou, Litse Famke. Steady het ware plakje. En Litse in de Walster, die weet het heel mooi stand te houden, een trendplakje. Ja. En onder snelheid leidt het net. Want die skippen gaan al die ongeveer like hut. Moet er van de morgen ik al even over. Natuurlijk zitten mijn wienvlagen van gijpen, van manoeuvres zitten een grote verschil in. Maar als de lange rakken dezelfde kant uit gaan, dan gaan de skippen nagenoeg like hut. Ik liet ze in de Walster die we dus wat hij naar achterin zeggen van de week, die had ik gewoon die snelheid. Dus ons skip leidt het net, jongens. Nee. Dat is just dat ik een Bernd de Kneut Joert inderdaad wel les had van het Bijltjesdag. Had de hele week al zo mooi in het varijn zield. En ja, komt nou eigenlijk net uit die achterhoede waai. Wat nog een extra klapmeidje. Ja, dat is natuurlijk het ingewikkelde van wedstrijdzielen. Als je voorin leest, dan haast dan in de baan nog mooi. Ja. Wien egaal. En hoe meer als er achterin zit, hoe moeilijker dat het wordt. Ja.
Klinkt haast als oneerlijk, maar dit is nou één keer hoe het werkt. Het zou mooi wezen had de wien een bepaalde kleur hier. Dan koerst zien over het wetter wat die wien al je doet. Ja. Maar dat kan vast wel computermodel. Kun je dat simuleren in ieder geval. Dat we nog meer leren hoe het zich verhoudt die wien. Dus juist dat ik wel bij de Formule 1 in die windtunnels. Ja. Waar je wat rook. Vroeger zei naar vader Wiener wel eens een sigaar omgaan, hè? Maar dat is natuurlijk net als toen bedoeld. Maar om te zien waar de wien kan. En dus die had een protestvlagje in het wand. Inderdaad, ja. We gaan net zoeken met dat wie. Ik weet niet, kist u dat nog? Nee, ik denk net dat we het zoeken gaan. En daar komt de Friesland. Greensterskip, maar mij toch meid wel. Het skip is in Greens gebouwd in Briltil, maar het is maar een one-stap hoe de Greens weer. Ja. Ja, de Briltil scootjes, die hebben wij als Stichting Fahrenheit in wel in het stamboek staan. Alleen nog maar als de opdrachtjouwer van Frieske Oukomst weer. Nou, dat wie is dat toch? Dat wie, in dit geval. En die Frieske opdrachtjouwers die willen toch wel graag de Frieske bouw aanhouden. Mooie zegerien, mooie sierlijke skippen. Ja. In Friesland op het tredje de plak om het tonnen. Dan gaan we ze al vaker zien van de week in die contraien. Ja, we zijn weer bij de Heelwiense tonnen en de opstekker gaat er nou voorbij. Boomke komt daar in de vak. Om de redenen die stoof zo pas al neemt haast. Hier ben we weer bij de Bobberste tonnen. En Joost Sterk staat daar nou omheen geert. Ja. Het avontuur. Ja, dus zullen we toch in een hele orenhoek zullen we het Lietse band erom komen. Ja, die prikt en die prikt. Ja. Met een opzitter maatje. Hij had wel een soort gong, dus dat zit er hoopvol uit. Ja, ze kennen nog verder wel van blijven. Ja. Hij mij net hoger dan in de wind sturen. Nee. Maar zet het nodig, het gaat helemaal prima. En maakt hij gewoon rond te gaan van de welvaart. Ah, dit is een mooie opstekker, zei je. Ja. Letterlijk en figuurlijk. Nou ja, en hij had natuurlijk een stuk minder ziel, dus ja, dan moet hij dit allemaal van lief nemen. Even die het skip het oude remmer. En Bouke en Johan van de Vaart op kanon. Dat deed ik al hier bij de IFK's. Ja. En hij heet Jochem, die ik altijd al een grote liefhebber. Ja, daar had Bouke nog een heel skoft bezocht op het schip van Heid. De Goede Verwachting. Ja. Maar ze nou dit mooie piepste scootje van Harry Amsterdam naam. En het is weer een recreatieskip. En dan gaan ze weer als wedstrijd zeilen. Daar komt de start, of de finish erin. Ja. Dus dan geven we nou... Een dubbele scot vertekent de finish. Ja, rit 1 bereikt Komt eronder. om de winnaar op te zoeken. En de Lidse bende heeft het juist even nodig. Het is het snelste schip van de vloot. 3,36 meter. Ja.
Dat is wel heel snel. Zo weer de vriendschap die is alweer om de Nederlandse tonnen heen. Hè? Die zet nou op naar de finish. En die moet nou goed achterom zitten, net als de eerste kiezer. Hoe start te gaan. Tenzij is het heel zeker wist natuurlijk dat daar een briljante vlaag leidt. En gewoon zielen, het zielen. Dat je achterom zien. Ja, in principe moeten ze dit horen kennen. Ja, alhoewel de Liet Famke en de Liet Janne Waster ik mooi dichtbij binnen nog. Ja, en ik vond dan, zeker als dan met het kruisrak in Doeks, maar een beetje afstaan, ik wil een comfortabele gedachte dat die 12 wat dichter bij me kon zitten. Ja. Je kan natuurlijk net van oor denken, maar ik gang er dan altijd maar vanuit dat die 12 koor ik wat bezig houden. Nou, we zullen zien dat dat zo is. En denk je het liedje in de was er ondertonen. Op een heel mooi treddenplak. Ja, mooi. Mooi voor die man. Dat ze er eindelijk bij zitten. De vrouw is er natuurlijk bij. Ja, maar mooi dat ze er inderdaad nog een keer bij zitten. Ja, zat dat... het is al vaak neem deze weken. Soms is het even nodig om even. Ja. Waarin te zien. Zodat er een hoop aan... vanaf het begin van het seizoen is er al bij. Doe ik inderdaad altijd bij de Prinsenhoftocht, was altijd mij. Ja. Trainen een hoop. Had al eerst hier en ik wel aardig geïnvesteerd in het skip. Ja, naar je mast. Naar je mast erop. Naar je grutzeil. Dus juist in het ondiepe wetter, op dat overzicht, juist al die strepen in het wetter. Ja, dat is koetjes al je del gaan. Ja, dat de baai wat los. Zo zei ze. In Lemmers was het heel goed heen, de Lemster baai. Ja. Van die beelden, dat is er helemaal. Ja, daar is de zon echt omheen gekomen. Ja. Ben jij rit 2 ook al bij de finish, Ramiro? Ze al die ongeveer dezelfde snelheid. Dus heel mooi dat we dat zien kunnen betrekken trace natuurlijk het Sint-Wurg. Ja. En daarmee is ze mag je dat zelf net broeken natuurlijk, hè, dat soort dingen. En dat is maar goed ik. Ik denk dat wel wat spanning er nog in had. Maar wij kunnen eigenlijk nog wel haast voorspellen dat het net volle in wiksel zit. Tenzij er hier een briljante ingeving had en een zodanig slag maakt. Ja, dat kan haast net op dit moment. Dus Zwanenboom gaat om een tonnen heen. 6e plakje. Nevens mij op dit moment. Nou, nevens aan het station krijg ik bij die tonnen. Maar is het daar net heel ongelukkig mee wezen, nevens mij. Nee, dat denk ik net. Ze zijn deze hele wedstrijd constant. Hè? Van Zoon naar Sais en West-Sais. En ze lezen nou nog op 6e plakje. Ja, ondanks die flatering waar ik het haast wil te nemen. Janne Water krijgt aardig drok in de zeil nog. Ja. Rechts in het beeld. Ik ken daar toch ik hem. Ja, die pakt wat hechter nevens het Lietse Famke. Ja.
Je ziet goed het verschil tussen de Litse A en de Grutte A. Skippen min wat litser qua lengte. Zo'n meter 10 uur, pak een beter 20 meter van de Grutte A skippen gemiddeld. Ja, dat doet ik wat in de fjouwkant een meter stuur. Ja, de streetbe die lijkt een stuk leger en toch volle grutter in beeld, zeg maar, dat hele perspectief. Als de vriendschap je wint, en daar liep het al op, dan zul je het eerste plakje in het klassement doornemen van Henk Frankenaar. Ja. Schat ik zo in. En, want we gaan nou de fjouwerwedstrijd in Zielt, maar je staan al in je oude loeken? Toch nog in je letter, maar... Nog in je letter. Ja, dan laten we nog even wat je daar voor het oude loeken. Oh, dit is... Dit is kanon. Die Ja. had of zo hard op. Of die lees ik al bijna een route achter. Ja. Even zien dat ze toch... Misschien toch een vakwissel. Voer nog een inhaal je kennen. Nou ja. Nou, Johan van der Vaart, wie ik van oude periode al druk dwande om naar bemanningsleden te werven via de Facebook. Ja. Het is toch net voor alle skippers even makkelijk om bemanningsleden te krijgen. Nee, en zelfs in de SKS ik wil eens dat dat helemaal niet zo makkelijk is. Nee. Ja, je moet er toch een hoop van litten. Ja. Door een soort vrije tijd ertussen mag er ook wat achter staan. In tussengrond ziet je mij, dus daar kan je er net zo volle les van. Nee, mijn vrouw vindt het ik altijd leuk en de Bern die had altijd leuk voor. En nou ja, mijn zoon zielt nog steeds. Die zielt hiernaar in de Grutte A, de Grutte Pierzielen. Prachtig. En dat houden we daar even in de gaten. Ja. Het wordt wel een vakwissel bij de Noordgemaakt. Ja. Je moet een oren vakken maken. Ja, zij gaan nog Ja. het idee dat er dan wat te helje valt. Nou ja, ze kennen natuurlijk de 12 famkes liet ze band nog inheljen. Die liggen wel een heel eind voor trouwens, ja? Maar wat zou dat mooi was als ze nou in één keer de gong te pakken krijgen. Ja. Dus een vakwissel bij de nooit volmaakt. Heel goed dat er achter in het veld dat er zo scherp zield wordt en alles in de kast hellen wordt. Ja. Maar ik mooi dat het in beeld gebracht wordt en net al in de koprennen die we nou op dit stuit in beeld hebben. Ja, en de Sander Meter die zielt nog op naar de finish. Ze maakt nog wel een stukje. Maar we zeggen heel duidelijk onder het zwart dat het wel echt bij het ondiepe deel is van de Slettener Mar. Het zwart zit een heel eind omhoog. Ja. Bob in de Mar, wat nou in het beeld, vorig beeld Bob in weer, daar is het inderdaad de ondieptes. Ja. Hier achter de skipkers die er al je lezen, daar wordt het echt ondiep. Maar het Lietse Famke is heel betiet door Stark om naar het idee. Er zal nog een lange slag op stuur wordt maken. En Lietse en de Waardster, die leidt wel in dezelfde lijn als de vriendschap. Ja, dat wordt nog een ik ben even heel benieuwd hoe het keert. Want ik het server wel wat dat het Lietse Famke daar een beetje minder wien had. En links hebben we de vriendschap. Dan kent hij nog wel verriffelen richting de finish, hè? Dat, ja, of net, dan was het verkeerd, dat zullen we samen kennen. Maar... En links hebben we de vriendschap, onderin het bij de witte zeil Liets Famke en daarop de Lietse en de Waardster. Daar binnen nummer 1, 2 en 3. Lietse Famke mat ook nog een keer oerstag. Ja, die maakt ik best nog wel eindje zielen. En die boppentonnen met zo'n hinnematten, dat is dus de finish. Dat is toch even oors dan dat je de tonnen ronde, want
Je mag met de opstekker er doorheen en het ding net reizen. Dat is het enige wat telt. Dus het is echt een orenstrategie kiezen nou. De wiel is volgens mij ik een beetje draait. Ja. Want je zus de vriendschap nou ik vallen. En dat weet ik nog wikken de week. Of hij die tonnen wel helpt. De finish dan had hij natuurlijk wel de tijd en gelegenheid om even 12 klapjes te maken. Ja. Maar goed, als het van de vriendschap hield, dan hield dat ik van Litie en de Wort die erachter leidt. Inderdaad. Sander Meter. De telger, een bekend metergeslacht. Hij zit al een beetje in de wachtkamer, Hakkeljet van de SKS. Ja, van de week begon dezelfde week al hoor. Ja, als Pieter ophoudt, dat er dan de opvolger is. Het akker op een scootje. Zo, er is een vriendschap met mij in de SKS. Ja, hij had zijn heid wel die in, hè? Ja, daarom vreek ik het. Zijn heid destijds wel die in. Maar je just hem al de hichteziekje om de tonnen te helpen, om te finishen. Het ziet er heel goed uit. Hoppakee. Ja, ja. Nou, eerste plakje. De vriendschap, Sander Meter. En nou wordt het interessant. Ja, zeg eens even. Nou wordt het interessant. Ja, fantastisch. Zul jij dan wat het helje? Dit wordt een hele spannende finish. Of komt het oude Jenne Waardse scootje? De fietsvamke? Ja. Ja, wij gaan een stus halen in de water inderdaad. Ja. Dit wordt interessant. Ik denk dat Litie en de Watt er zelf nog vaak komt. Ja, die komt ervoor op misschien. En het is zelfs nog interessant hoe het komt met Gautam met scootje en Lietse Famke. Want het Lietse Famke zit heel min waarom. Dit is een mooie opstekker van Litie en de Watt. Ja. Ik denk dat er wel een Lietse gejuich ook in bij Lietse. Ik heel blij binnen. Dat denk ik wel. Het is fantastisch. Dat hebben we heel lang net jongen. Ja, zo jammer ze draaien van het gouden met scootje. Wat de bak met uit het Lietse Famke. Maar Lietse en de Waard had er helemaal niks met te krijgen. Je zult hier onbedreigd naar het tweede plak. Zie je? Super mooi. Hoppakee. Super mooi. Zat het. Fantastisch. Heel mooi. Tweede plakje, Lietse en de Waard. Keurig zield. Ja. En het Lietse Famke die had wel gong, dus ik denk dat ze de tonnen wel helpen desnoods maar een opzetten kunnen. Dus die zal dan nipt treden worden. En daar ben ik heel blij mee. Ja. En daar vlak achter Gautam. Dus dan hebben we de eerste trein hier op een Slettemermar van de Lietse A-klasse. Ian Sander Meter, de vriendschap. 2 gele pas van Lietse in de Waster. Trein Herke Bosma, Lietse Famke. Dit weer wel voor de wedstrijd van Joert. Mooie wedstrijd. Frits bedankt. Meesten ik bedankt. En wij gaan naar Maaiketa. Sander Meter en zijn bemanning wint Juwet de Lietse A-klasse, mooi scootje vriendschap. En op het tweede plakje komt Lietse en de Waardste binnen en er wordt Loet van toeteren. En als je nou afvraagt je waarom heeft nou die zinnebril op vrouw, nou dit is oogverblindend wat je naast me zit. Overblindend schoon hè? Neem ik aan. Ja, overblindend schoon. Jens Jongsma. Ja. Sjoerd Hofland, wat heb je hem om? Nou, we hebben een shirt on. We hebben juist wat kritiek over hier. Sjoerd kreeg vanmorgen een appje. Goh jongens, dank voor je aandacht in het wedstrijdverslag. Er is het 2 shirts voor je kleer. Dus ja, van nou ook geen grote bek meer. Dan is dit dus de schade die je oprennen. Maar het zijn keurige shirtjes. Sjoerd? Ja, nee, het bevalt prima eigenlijk. Maar wie dit een bewuste keuze of is hier een flater maken bij de bedrukking? Nou, die verhalen die rennen wat uit in. We hebben wel wat jet, maar het is, ja nee, op zich, het went gauw. Nou ja, voor de chinstander was die kant net op zijn, want ik weet net hoe ze dat aan boord doen. Maar als je in de zinnen zit, joh, het is echt wel heel fel. Nou, genoeg zijn dus hoe die shirtjes, je bent zo mooi, jongen. Vind je bent net partijdig leuk, hè? Nee, helemaal net. We zijn helemaal net corrupt of beïnvloedbaar.
Dus, Ik ben benieuwd hoe je met morgen bij zitten. Ja. Oormoon. Want morgen hebben we zelfs een restdag, want we weten hoe het meer zielt als op een gewone dag. Ook de B en de C die zullen nooit de grote A nog zielen voor haar inhaalwedstrijd van Hielpen. Maar achter u finish nog heel tijd de Lietse A, laten we het eerst even nog haar. Stuart, wie dit een spannende wedstrijd? Ja, ik moet zeggen, wij hebben het alles helemaal besjoen, want toen wij... Het laatste wat ik zeg, voordat we even wat oors moesten doen, ziet Lai Abbege op kop. Die een geweldige start en koestjoelboord Safrijn naar de tonnen te zielen. En die heeft best wel een gat eigenlijk. Maar even later Lai Sander Meter met de vriendschap op kop. En wie het Abbegeese scootje uitzakken naar het vierde plak. En Sander Meter had dat keurig volhouden en had hem staan aan de winningsshield. Ja, en er zijn wel meer wisselingen Farine, hè? Want ik een Nijdijlui Faron, Liets Famke, Liets Janne Waadster, maar Diana, ik mooi goud mijn scootje. Maar ze helpen wel wat afwisselen volgens mij. Ja, en dat zie denk ik het meeste bij de Guyboy hebben we een aantal keer zien dat sommigen toch een betere positionering in 12 of soms wel wat plakjes pakken kunnen. En in het, op een gegeven moment binnen een aantal die hele kaart maken om in het cruiserak links uit te gaan. Ja, en dat pakte voor sommigen net zo heel geweldig uit. Nee. Jens, daar heeft hij volgens mij ik heel goed vermakken met de boeirondingen. Ik zeg die een paar keer echt genieten hiervan. Wat gebeurde er al, Jan even daar? Nou ja, er gaan wel eens wat dingen goed, een hele hoop. Maar er gaan ook wel eens wat dingen wat minder goed. We hebben hier Boppen in naar een kniepduel jongen. Van de Zwanneblom, die tocht hem te heljen, tocht hem net te heljen. Nou, ik denk, we zitten er al bij, ik denk dat het ongeveer 4 minuten duurde het. En dan begin je op een gegeven moment zo extreem te kniepen dat de gang eruit gaat. Nou, die hier had geluk dat ze op een gegeven moment echt naast de boei nog een keer hoe start kon. Want toen kwam daar hoe 2 skippen hoe bakboord ik er weer aan. Dus het wie wil amusementswaarde. Ja, want de Zwanneblom had een keer eerste west die het hartstikke goed in het vaste seizoen Lemra hooi. Ja. Wat gebeurt je dan dat er dan ging besluit nam? Wat gebeurt er aan boord? Ja, het is natuurlijk lastig. Ik weet net wat er aan boord gebeurt. Wij hebben even terugkoppelen naar onze eigen wedstrijden. Je wil eigenlijk nooit dat soort keuzes op het allerlaatst nog meidje moeten. Want je ziet jezelf gewoon in de voeken. Waar, zeker als je hem net helpt, hoe stuurboord komen te lezen bij een boei. Ja, dat is gewoon dodelijk. En dat zegt nou ik. Dat kwam uiteindelijk nog redelijk goed uit omdat er een gatje kwam. Maar je moet eigenlijk in een voorstadium een beslissing nemen. Ik al wordt het spannend. We hebben het vanmorgen in de zee ik al even een paar keer zien dat ze op stuurboord bij een bovenboei aankomen. Ja, dan is het zalemachtiger op aankomen. Ja, het is gewoon te riskant. Zeker als je een klassement zielen, waar het gaat om de minste fouten, de minste punten. Ja, dan ben dat soort keuzes voor een klassement best wel dodelijk. Ja. En nog een oorflaterke, wat erin zit bij de koprenner, Sander Meter. Hier gelukkig wat een vastsprong, maar daar ging de fokkopie is naar onderen. Ja, we dachten dus dat het even terug onze gele shirts kwam, dat ze misschien schrokken en dat er wat gebeurde. Ja. Maar nee, ik denk dat er ergens bij het toestaan bij de bovenboei, dat er iemand misschien misschien de paal van de fok aan tikt hebt, maar die kwam als een soort... saluut kwam je naar beneden. Dat was wel hartstikke leuk voor zijn neus. Maar Sander vond het zelf net zo leuk. Die had wel 4 keer omheen gesprongen. En hij kan aardig springen. Complimenten. Maar dat is zien geluk dat ze roem voorop lijn. Want dat was ooit ben dat ik onhandige dingen. Ja, zeker. Het allereerste scooter, daar juist er nog voorop. Ziet er ook goed bij. Ja. Maar wat hier niet de verkeerde slagen? Die hebben 2 cruiserakken redelijk gauw om onder de tonnen voor de bakboordslag kiezen. Terwijl die nou toch steeds wat meer vanuit de markt gewoon heel goed op bakboord wordt. Dus wat heger op. Daar verlenen ze het eerste rak voor plakjes, maar de tweede rak weer. Dus die hebben in een lijn, die binnen uiteindelijk 4 voeten, denk ik. Dus op zich, voor hun klassement is toen bovenaan. Maar goed, als je hoort naar een TQ-delen kennen om nog een keer in te worden, dan zien ze dat denk ik nog vlekker doen. Maar in die zin schade beperkt. Daar ben je goed met wijken aan. Ja. Sjoerd, als we even zoeken naar de baan. We hebben nu een Olympische baan hoor. Daar ben je echt fan van de Oppendel. Kun je al iets zeggen voor de Grutte aan? Nou, ik zal even om je schouders zien, maar ik denk nog net echt dat ze daar heel erg onttab in kwamen, omdat de Lietse aandacht ontzielen is. Ja, maar wat mij betreft binnen op dit moment net zoveel excuses meer om net voor de Oppendelbaan te gaan. De wien is hartstikke mooi, stabiel in zowel richting als kracht.
ja, hele grote shifts hebben we ook nog net hand, Alex. Van de morgen voor de C-klasse, ja, het ziet ze er echt op te wachten. Nou, hij is nou eigenlijk sinds toen al vrij stabiel. Ja, dus wij hopen toch dat we nou wel naar de Oppendelbaan. Nou, op een delbaan gaan. Ja, want de wien die loekt ik nog on van de middag. Ja, ze zeggen dat in de pieken 18 jontje knopen. Nou, daar heeft het ook een hele goede fjouwer. Nou, we vielen hier al dat het sommige vlaren zullen dat ik al best wel wijzen. Ja. Heeft ook een slag hoe de marsjongen die het wel het beste uitpakt? Want nota? Nou, het wisselen wat hoe de tijd. Orne Heers komt natuurlijk zo'n bij de B die vanuit die start wel direct op links een goede shift pakte en nou ja, die hebben ze nooit weggegaan. En dat we eigenlijk bij het Abigeerse scootje ek. Dus ja, het zoeken dat de slag wie, maar ja, de startlinie wordt natuurlijk telkens weer onpast. Dus het is net met zekerheid te zeggen wat nou het beste is. Nee, het is net wees, kan elke keer weer oors wezen als de wien ik misschien weer wat onderloekt en wat krek wat oors wordt. De Grutte A hebben intussen een beetje een favoriet voor eigen. Ja, de vrouwen Jantje natuurlijk. Sterke Jerke doet het sterk. Nou ja, de eerste mannen komen er echt heus wel weer aan. Makkem doet het goed. De Streber zit stabiel nog telkens bij de subtop. Dus ja, dat zijn wel een beetje de namen waar we rekening mee moeten houden. Ja, en hopelijk geen averij meer aan boord. Nee, want dat hebben we eigenlijk en dat is nou eigenlijk maar Sander Meter, just dat ik weer een beetje. Het is allemaal een lietse slordigheidjes alweer. Dat de dingen kapot gaan of dat er even iets uit de klauwen rint. Maar ja, dat mag eigenlijk net gebeuren in een kampioenschap. Nee, Vrije Versena die er al een wedstrijd weer omgang is, omdat zij ik al wat hierin. Dus dat kan natuurlijk echt net. Jens, bist de tweede wedstrijd Joet erbij. Waar is die favoriet Joet? Ja, terwijl het hier wel grappig is, sorry dat ik die onderbrek, maar ik wil nog even over een protestsituatie over en weer. Ja? Einde wedstrijdwater, geul zijn de wedstrijdwater en een protest van de Lutgedina smeltenkapje in de broek ophouden. Ja. Dus dat zoen ze hier nog even hoe lezen. Nou, dat pikken we even mee. Ik heb net het idee dat ze eruit kan binnen. Maar, ze ben ik mooi in de protestvlaag hoe de finish ging. Ja, broek ophouden dan net. Dus dan is het daar niet zwit hakje uitvinden. Ja. Sorry. Maar wat we niet vragen. Wist nog welke situatie dat hoe gaat? Nee, hebben wij net zien. Dus dat einde wedstrijdwater. Nou ja, dat gaat dan om een situatie rond de wal, denk ik, dat er regen is. En als de Lutgedina zei, daar heeft ook geen rug op en zij vinden van wol, ja, dan kom je in een discussie. En dan hebben we daar onze jury en scheidsrechters voor die daar dan nu sluitsel aan kennen. Ja. Ik vreeg nog nooit die favoriet van de Grutte A. Oh, de favoriet. Ja, ik vind het wel lastig, want ik vind de top wel redelijk breed. En dat maakt het wel heel leuk. Ik denk samen eens Joert, ik denk dat het wel allround waar is voor sterke jerkens. Hoe het heel goed dwang kennen, denk ik, op dit soort wetters. Maar er staat binnen meer, Jester, maar en ik. Ik ben benieuwd naar vrouwen Jantje. Rommer wetter is toch wel lekker voor dat schip. Hier iets ondjipper. Ben ik wel nieuwsgierig naar. Dus het is biedt kansen. Maar een echte favoriet heb ik net, ja? Nee. Ondanks uw shirtkeuze. Ik kreeg een happy to go opmerking. De Grietse Obus, die in de verwachtingen ik wel redelijk van. Die had ik een skip wat het op dit wetter goed dwang kan. Ja, Ilse Wier vanmorgen even aan boord. Die zei, het hoeft om ons net heel harder te waaien, want dit is altijd wel uw favoriete waar. Nou, die hebben ook 2 keer een zon en het zien op in Holle. Dus stel dat die Joert ik een goede top 3 varen kan. Dus dat is wel grappig. Ze street bereikt 2 keer 4 en een keer 6 op in Holle. Ja. Dat ben jongens, als die Joert eens een keer een eerste plakje, dan jekken ze het gewoon bovenaan wel aan, hoor. En dan wordt die top breed, zolang het elke keer wat top 4 varen kerst. Ja, dan is het voor het klassement gewoon heel interessant. Je hoeft geen eentje te hebben om te winnen, om kampioen te worden. Je moet het alle keer eentje situaties in draaien en dan een keer tolen van tredje varen. Ik heb erbij door mij praten in de oude onderweekend, maar als je plakjes 4 of 6 varen, ja, dan ben het toch wel goede punt. Ja. Sjoerd, we zullen achter ons nog heel tijd de Lietse A finished. Maar de welvaart, die zit ding dong. Ja, dat is de uitspraak, hè, wat die op het tonnen komen. Die zit op het tonnen, wat nou? Ja, nou ja, eigenlijk hetzelfde als die jongen. Ja, ik denk dat ze nog net finish binnen. Maar het is gewoon rondje draaien en dan tot de finish. Ja, de les van Juster, hè? Ja, de les van Juster. Ik heb wel later nog even bellen met die jongens van die jonge Jan. En die wien in de overtuiging dat zij niks verkeerd doen. Dus die zijn van, wij accepteren de straf net en wij gaan naar de protestkamer. Dat hebben ze helaas wel verlend, dus ze zijn deze keer gekregen voor de race van Juster. Ja, dat wie te verwachten
protesteren ken, maar het wie hartstikke duidelijk zei zo, hè? Nou ja, het is, je draait in de zone. Hè. Ondanks dat het een finish is, leidt die bovenboei, die wordt gewoon schoen als bovenboei. En als je in de zone hoe sterk is, dan mag je niet een tegenstander nooit heger sturen als onder wien. En dat gebeurde wel. Ja. Mooi, dan gaat denk ik de welvaart dadelijk nog over de finish. Maar dan ben we er nog heel tijd net, want het kanon moet direct nog aankomen. En online die achterom, er gebeurde echt nog wat. Ja, ze moeten nog een heel rondje draaien, maar dan nemen ze ook nog het besluit om een fok te wisselen. Ja, zeker. Is dat er nog nedig? Waarvoor doen ze dat? Nou ja, wat erachter ligt, de gedachte daarachter precies is, dat weet je natuurlijk nooit. Misschien dat Jens wat ook kan vertellen, want die kent ze goed, het binnen Lemsters. Nou Jens, wist je waarom je nog een fok verwisselen als je al 4 achterom lezen? Het item dat ze misschien een plakje pakken kon, gaat net op. Dus dan zal het voor hun eigen gevoel geweest zijn, denk ik, om er... dat schipje is gewoon mij wat meer wien. Ze daar moeite mee. En ze zijn mij volgens mij wat liedje de vak uitgang. En ze hebben nou wat grotere vak erop. Ja, ze zullen er niks meer mee winnen. Maar het mij ik. Dus, het mij zeker, ja. Ieder zijn keuze. Ja. Absoluut. Ja, het is niet een wedstrijd, dus doe er maar wat je wil. Maar je moet op een gegeven moment toch finishen. Wat binnen de regels van de IFKS als het gaat om als je finishen nadat de eerste finish is? Er zit een tijdslimiet op. De 20 minuten hier kreeg ik heel betrouwbaar in mijn linkereer. Maar 20 minuten, zo, dat is best wel een eindje met deze wien. Maar ze moet ik nog best wel een eindje. Ik weet nou even net waar ze binnen. Oh ja, ze komen hier ook alleen. Ja, mooie bruine vakken voor. Daar komt ze wel binnen. Dus dan kan de rest zich een klein meidje. Maar we moeten er nog even op wachten. Ja. Nou, wachten we dat nog even. Nou, Jim zou een klein meidje voor de Grutte A. We wachten het al hoe dat gaat. Met een mooie wedstrijd, nevens mij. Dus dadelijk de Grutte A op de 4e dag van de IFKS. 2026 hier bij Sleert. En het commentaar komt van Jens Jongsma en Sjoerd Hofloon. Geniet ervan.
IFKS TV wordt mooi mogelijk maken door hoofdsponsor Dauma Staal en Fischer Edelstaal en door ondersteunende partners en sponsoren. Maak je die kleer voor het grootste zielevenement van het jaar. Van 1 tot en met 8 augustus brengen wij het Scootseziel dichtbij. 64 scootjes, 4 klassen, in 6 verschillende plakken, 28 wedstrijden. Maak je het mooi, van de kant, het wetter of weerstek best. Feel de street, de passie en de emotie. Dit is de IFKS. Geef voor alle info naar ifks.frl en onze social media. In de haven van Harlingen, waar zwaar werk de routine is. Al 20 jaar staat KTF klaar voor hijswerk en transport dat niet vanzelf gaat. Van bruggen tot windmolens. Van scheepskasco's tot superjachten. Kranen tot 500 ton. Speciaal transport door heel Europa. KTF Harlingen, waar kracht en vakmanschap samenkomen. FOV. Jouw leverancier in kwaliteitsverf, coatings, non-paint en elektrisch gereedschap. We helpen bij de keuze van het juiste verfsysteem en we maken scherpe calculaties. Met meer dan 10.000 producten op voorraad kunnen we altijd snel leveren. FOV, professionele verfoplossingen. Voor elk project. Plannen om buiten in te richten? Kom naar Hegel Buiten, de buiteninrichters. De mooiste materialen, het beste advies en de juiste vakman. Hegel Buiten, de buiteninrichters in Hommets. Wij maken buiten mooi. Slaapschepen groeit. En daarom zijn we op zoek naar nieuwe collega's die met ons mee willen bouwen aan bijzondere projecten op en rond het water. Binnen onze organisatie hebben we verschillende vacatures. Van techniek en projectmanagement tot financiën en planning. Ben jij op zoek naar een nieuwe uitdaging waarin je jezelf kan ontwikkelen? Solliciteer en groei met ons mee. Als je je bijl nooit slijpt, word je een oude man met een botte bijl. Als het te laat is, slijpt iemand hem voor je. Dan ontdek je hoeveel sneller het al die tijd had gekund. En dan doe je de verloren jaren inhalen. Wees geen botte bijl. Slijp je digitale gereedschap. Studio1.nl. Slimme water- en funderingswerken. Daar ligt de kracht van Stienstra en Van der Wal. Met vakmanschap en toewijding bouwen we op en rond het water. Van steigers en damwanden, bruggen en tijdelijke voorzieningen. Wij houden van een uitdaging en denken in oplossingen. Dit heeft geleid tot onze eigen innovaties. Onder andere op het gebied van ankers, trillingsvrij aanbrengen van damwanden, funderingen en onderwaterverankering. Specialist in water- en funderingswerken. Vandaag en morgen. IFKS TV wordt mooi mogelijk maken door hoofdsponsor Dauma Staal en Fischer Edelstaal en door ondersteunende partners en sponsoren.
Ja, goeiemiddag allemaal, daar ben we weer. IFK's TV van nou Sleert. De Grutte A-klasse naast mij, Sjoerd Hofland. En wij gaan er weer een mooi verslag van mij, Sjoerd. Ja, en we gaan er even vliegensvlucht doorheen, hè, want we zitten al in de startprocedure. Ze hadden wel hoopte de op- en delbaan en we gaan een bakboot om. Ja, op onze wenken bediend. Dus dat is alleen maar mooi. Ja. Morgen tot nu toe alleen maar de Olympische baan zien. En nou gaan we inderdaad toch nog even de op- en delbaan doen. Maakt het was zo leuk. Het is een compact cruiserak. Rak hem net super lang. Dus volgens mij een hoop ingrediënten voor een prachtige wedstrijd. En dan geven we Shannon inderdaad, omdat we redelijk rap in de procedure al zitten. We zitten nog op 3 minuten. De buitenomregel hing het ik alweer. En cilinder nummer 1 hing het als baanerkenning. Mooi windje, Sjoerd. Het is prachtig mooi. We hebben van de morgen nog een beetje begonnen, maar een kwakkelend briesje. Het hij nou tros zetten door een dikke treien. Af en toe een beetje fjouwen erin. Dus prachtig mooi. Ja. Terwijl we hier de huidige klassementsleider met 0,1 punt voorsprong op de sterke Jerke. De vrouwen Jantje, Jellis Banstra en bemanning de ST. Die ben gebrand. Wietse zei het vanmorgen al even, hè? De adviseur op de ST, tevens verslaggever van UCB-klasse. Het is Sjoerd wel Sandij midden in de week voor een rustdag. Wil eigenlijk nog wel 1 keer een tik u delen, laat het even kennen. Ja. Dan ga je lekker de rest van het kampioenschap in. Ja, en dan kan de rest er even een tijdje aan uitdenken. Dat is ook altijd fijn. Dan kun je zelf even analyseren wat je al goed in hebt. Maar ze kiezen er in ieder geval hiervoor om bovenin te lezen. Terwijl we sterke Jerken krijgen helemaal onderin zeggen. Dus Jester Manner in het midden van de lijn, die ligt al vrij dicht tegen de lijn aan. Het ik een skip onder hem. Dat is de Vrije Frisena, die kroept er nou boppen. Ja, en dan die jonge Jan en je hebt de Koopmans die eronder zitten. En vanmorgen, Sjoerd, wie het bij eigenlijk elke start bij de pin... Ja, en daar ligt het nou ook weer behoorlijk drokker te wijzen als bovenin. Het is, in elke klasse vanmorgen wie degene die bij de pin starten, wie als eerst bij de bovenboei. Dus... Dus de strieber wat die er nog onder zit. We hebben nog 1 minuut 15. Je shirt en dat is sterke de Jerken. Grutte Pier, denk ik, die nou naar bakboord daar draait. En wat giet de sterke Jerken dan nog? Want die gitaar zijn plakje net vinden, maar dan wordt het op 1 minuut wordt het. En dit hebben we van de morgen ook al een pikkersjoen. Skippen die hun gelok daar ziekje, maar er net tussen komen. En dan vind je het gat ik net meer. Nee. Terwijl je er wel wijzen willen. In ieder geval op Tiet. En dan is het inderdaad nou mooi te zien dat achter die hele klute daar de sterke Jerken nog zielt. Ja, en nou is de strijd bij die het gat dichtgooit van Jester Maar, die zil omheen moeten. En die zit al vrij dicht op een lijn. Wat gebeurt er met Jester Maar en de strijd? Ja, we zien het kapje van in ieder geval de jonge Jan er al een beetje uitkomen. Nou, en volgens mij heeft hij een ervaring. Het is Jester Maar die gewoon net, die zit hier fout. Die hier absoluut omheen sturen moeten. Dat is er net. Het zou me niks verbazen dat je er een protest uit volgt. En het is de Grutte Pier, denk ik, die moeite heeft om die pinhazen te hellen. Want de wien is weer redelijk van links. Terwijl de strijdber als het ware van onderen toch wel een gankje pikt. Maar nog 4 seconden. Volgens mij jaren we direct de umpire. We zullen protest vlagen. En het ken haast net oors dat Jester Maar hier een straf krijgt. Ja. En 2 schoten. Dan hebben we, denk ik, een algehele valse start. Ja. En dan zit dat, de voorspelers, de drukte onder op Alina al. Daar zit ik de hele klute en daar kom je dus ik in zo'n situatie met elkaar uit. Nou moet ik zeggen dat de strijdber dit mocht het er ook om wezen. En dat is altijd een beetje... Dan die wij onze shirtjes aanhouden in de tent, Joen. Ja, dan liften wij graag op het succes, maar ze hebben we dan niet wel weer. Maar algeheel vals dus. Er zit er onder op Alina toch een heel aantal oerhinnen. En daar heeft het oerzicht net duidelijk van Finegent in een aantal. En nou is het belangrijk. Oh, als je nou op het startskip de vlagen weer naar beneden gaan. Dat wie ik al wat vreemd. Dat het ernaast hangt. Maar daar ben je zelf ook mooi achterkwam. Dus dat... en dan heb je net normaal sprutsen net de wereld dat die het. Maar dan moet je toch wel heel rap iedereen weer opnieuw positioneren en zijn plakje weer vinden. Dit komt Pieter Jellis net raar uit, denk ik. Dit is algehele valse start. In zijn vuistje lacht. Ja. Nou ja, die wie gewoon...
En dat is wel het risico, hè? Helemaal onderin starten. Ik vind altijd dat Jim dat op snits ik heel goed kennen. Het is toch wel wat een trucje. Denk Nou ja, en het is, wij zeggen dat ik wel eens, hè, er stiet één pot met goud. En die wil iedereen hebben, maar er is maar één die hem meeneemt. Dus ja, je moet dat... Het risico is heel groot. Hè? Ja. De winst is ook heel groot, dat het goed uitbetelt. Maar het is of de pot met goud of de pot met stront zit. Ja. Nou, die heb ik wel een paar keer per uur van hier. Ja, nou ja, maar het is als je erbij komt, en dat is wel bescherend in de B-klasse met Anne Heerskop ik heel mooi. Die lijn is zich al wat jij erop, daar wordt iets minder druk onder op een line. Maar op het juiste moment, op het juiste tempo de wijze. De Lietse koe hem toen net helje, dus daar kreeg er nog wat extra meer ruimte van. Ja, toen werd het gat bij de eerste boei. Nou ben ik net altijd heel goed aanleiding in het aantal meters verschil. Maar daar was weinig discussie over wie die wedstrijd winnen zou. Want dan ziet het dadelijk al zo'n dusdanig gehad. Ja, dat is op zich is het wel leuk. Als je er op die manier Zuid staat te kennen, het jouwt ik wel aan dat degene die het trucje juist het beste beheerst, er het beste weilige te komen. En daar ben ik echt meestal, die ben er helemaal geen fan van, hè, onderin starten. Nee. En dan is dat in dit geval, Fut wel een aantal schipsbreedtes verlies die het eigenlijk op een start al nimst. Ja, dat is de afweging. Wat doe je? Hè? We zeggen, krijg de ST redelijk boppen in. Ja, die is misschien ik net helemaal rauwig om dit verhaal. En dan is het is het hun wens geweest om daar te starten. Of zullen we maasen bij het oplijn van de tweede start onderin vinden. Omdat ze toch tot de conclusie kwamen binnen dat er daar misschien wel wat meer leidt. Nou ja, en het is... Als je weet dat je skip hut erin, dan kan ik bewust inderdaad ervoor kiezen om wat gematigder te starten. Ja, ken ik een overweging wijzen, ja. Dat zullen wij van nou hier net weten, maar het is wel interessant om te volgen. Het is zeker in langere series. Hè, de IFKS eigenlijk krijgt wat te kwart ervoor. Als het bijvoorbeeld wereldkampioenschap heeft in de Olympische klasses, dan zie je het samen een 12 of 14 wedstrijden. Dan bent eigenlijk de toppers die nooit in de onderste of bovenste 24% van de startlijn starten. Altijd heel gematigd. Die middelste 50% die benutten ze om hun posities te bepalen. Daarmee mijden ze hun risico's? Mijden ze hun risico's. Ja. Draaien ze goed op de shifts. En vertrouwen ze op hun eigen snelheid. Dat ze dan weten dat ze eigenlijk altijd wel bij de eerste tien boven komen. Ja, wat een bijkomend verhaal om hoe na te denken. Als er onderin start en dan moest je raast de eerste boeibak wordt om. Die rakken binnen net super lang. Terwijl de algehele valse start er nou uitgaat. Ja. Ze waren op de procedure beginnen. Maar die rakken binnen het heel erg lang. Stel dus onderin net voor het komst. Bist ik die zaak richting eerste boei, hè? Ja, zeker. Dus het is echt wel inderdaad het afwegen van je kansen. Terwijl wij... dit wist ik nog net voordat we de shirts aan hadden. Ja, dit wist ik wel. Het schijnt ik nog het favoriete wedden te wijzen over het seizoen. Ik skep net graag op, maar ik weet het omdat ik erbij wie. Ja, dat is... Nou ja, 2023, Streetbird, Steven Siesling, 24 dus ik. En Vlietnier weer het Gerald Tadema met Dwarp Jestema die de winst pakte. Die zal het Joert wel waarschijnlijk wollen. Maar een aantal, het zie je een 8, dat nota en juist in het tweede plakje. Is het voor hun vlak voor zo'n rustdij natuurlijk belangrijk om nog een goede pot te varen. Maar stel dat ze nou nog een keer het zien vast, dat ik vervliegen daar misschien ook wel wat mogelijkheden. Ja, ik denk dat dit wel een vrij bepalende wedstrijd gaat worden voor dat klassement. Dan is het toch mooi dat wij hier met z'n allen bij binnen. Ja, nou ik viel meer een Riekman. Op deze mooie zieldij, want dat is het wederom werd. Het is het zwitst hier op een snor, maar een mooi windje hebben we er ook bij. En dan is het allemaal weer prachtig mooi zielwaard. Windje is inderdaad nog een beetje aan. Hel je wie de voorspelling. Nou gaan we Azen naar de 4e minuut daar en dan ben we even benijd. Krijgen we dan een U-vlag of een zwarte vlag of een I-vlag? Dat zijn alle middelen die de wedstrijdleiding broeken kent om de skippers wat te temmen. Ik het al hier in de hand. En die is Giel, denk ik. Dus we gaan het nog een keer, maar die I-vlag proberen. De buitenomregel. Dat is natuurlijk wel weer iets waaruit ik weer hoe risico's hebben. Degene die iets minder te verliezen heeft, klassementstechnisch, die zoemt natuurlijk onderin
best wel eens even op 0 of 100 in het gat gooien kennen. Maar het risico dat je er tussen zit, dat je buitenom waarom kennen. Of inderdaad, die pot van goud voor die kleerstiert. Maar nog ongeveer 3 hele minuut. Zal iedereen naast en toch wel weer zijn plakje ziekje. Nou vind ik wel dat vaak komt het hele spul op stuurboord wel wat aanvaren. En zal het zich wat centreren op de onderkant van de line. Maar ik heb nou toch het idee dat er een bepaald deel al iets hoger op een line richting het skip gaat. Nou, en dat zul je wel gauw eens even. Dit is eigenlijk een hele andere manier van starten als in een normale procedure. Want dan kun je je iets meer voorbereiden in je bewegingen, omdat je dat beter timen kennen. En nou op een gegeven moment gaat het schot en dan is het nog 4 minuten. En als je op 4 minuten dan nog naar de overkant van de lijn worst, ja, dan heeft een hele kluif. Ja. Het is echt wel een planmaatje, hè? In je aanvaarroute nemen wij dat altijd maar. Nou, om even als voorbeeld te Jan, die jonge Jan die komt nou bij de pinhead voorbij. Het is nog 2 minuten 44. Ja, als bovenste staat er wordt niks meer. Nee, dus je moet echt in je aanloop en je positionering moet je op je moment kiezen, je moment van draaien kiezen. Ik denk toch dat er onder op een line iets meer rond te komen zal. Hier de Go, die het spel al wat lasser heeft. Dus die zal proberen om een beetje vaart. Alleen wel vrij dicht op een lijn zitten trouwens. Daar heeft toch helemaal gelijk in. Zeker op de onder- en bovenkant. Maar er komt haast natuurlijk, omdat het hele clubje in draaien komt, zal het elkaar ook nog wel wat omheen dwingen. Dus enige ruimte is wel lekker. Het onderste clubje hier inderdaad met Jester Maar, de Go. En we zeggen de rug in beeld, Redbaat volgens mij ik nog. En de Rade Roek zit er ik nog als een van de laatsten. Dus de jonge Jasper. Hier midden in het beeld. En de onderdraaide Makkemus. Maar lees je op 51, lees je ook op het tiert, hè? Je leest daar toch een beetje... Ja, je bent kwetsbaar. Hele Wien. Ja, Makkem ik. Die kennen we haast een... Atterien is die scherp onder die draait, dan... is je de eerste onderin die draaiing in. Dat ben ik de laatste, dus dit is wel interessant om te volgen. De Redbad is de laatste in het hele groep. Die lijkt er echt nog een heel eind nou. Ja, en hij liet het wat rugser als ze pas, hè? Ja. Dus het is, die zal minder moeite hebben om die lijn te kunnen sjouwen. Maar die jonge Jan, die lijkt er net lekker in de midden. Nee, die krijgt de Tadema onder hem nou. En Gangzielen zit er net in. Dus er was nou in ieder geval haast een opvang door degene onder je. En remmen kan je net meer omdat je er dicht op de line zit. Of er zelfs al oerhinnen binnen, denk ik haast. Het scheelt net zo volle. Dan is dat iets waar we krijg zijn. Daar moet je toch rekening mee houden. Dat je net te dichter op... Ja, en dat zien we nou gebeuren. Ja, die kan nergens hinnen. Ja, je moet hopen dat hij stil is en bloeit. En dat er net de volle gang krijgt. En dit speelt het of het van de Pol dan wel weer redelijk in de kaart. Als je weer de camera bij hun aan boord. Hier Jeroen de Vos, oud-skipper, oud-kampioen. Die ik zei, jongens, we moeten daar toch wel wat omheen. Ik denk dat het mooi valt jou dicht dat ze op de lijn zitten. Zo we helemaal bovenin de ST met aardig vrije rondte. Maar die wordt haast niks opvangen. Helemaal aan de linkerkant het green schuutje. Hieronder zit de alleronderste is de Rade Roek. Ja. De Go. Ja, de Go. Ik krijg de Go. Ik heb een probleem, denk ik, met nog 15 seconden. Ja. Volle gang. Die gaat het hier oprennen. Rade Roek, 4 seconden. Nou, die moet nou omheen. En dan moet de Go ik. Dit wordt wel weer een algeheel, denk ik. Ik vrees het. Met ernstige vrees, ja. Ja, dan ging weer de algehele valse stad in. Ja. De vlag op het schip gaat omheen. En waarom stiet het nou toch, Jens? Want we zien al wel een betere spreiding op een lijn. Ja, dit is in mijn eigen gewoon inderdaad in een beginstadium er te dicht oplissen. Het is gewoon, je moet er iets aan rond in calculeren. En nou heeft ze geluk dat het nog algeheel vals is. Maar de zoals een jonge Jan, die leidt gewoon op 1 minuut 30. Ja, leidt hij al op een line. Ja, daar moet je plan wel iets meer op aanpassing geven. Want dat het haast, en nogmaals, nou komt goed wij omdat het weer algeheel vals is. Het zal ongetwijfeld nou haast een uur of een zwart worden, denk ik. Kan ik me haast net voorstellen. Nou ja, dan is je lijst de wasgouwing. Zeg maar. Ja, en als ik even uit eigen ervaring praat, dan wij matchen er altijd van tevoren een plan hoe. Dat het dan te krijgen met de omstandigheden die er binnen. We zeggen, het waait nou samen zo hut. We hebben dit nodig om te accelereren. Dus we willen net jadder als 1 minuut 44 op die lijn liggen. Of dat het wat hudden waait 1 minuut 15 of 1 minuut 20.
En had De je dan- timing bedoel je ook. Ja, had je daarna dat werkje, dat je dan pas in die kwetsbare positie gaan lezen, zeg maar, dat er een kans is dat er iemand onder die komt, bijvoorbeeld. En die weet je dan echt nog aardig goed op te vangen. Ja, dan hou je het zelf wat meer in de hand. Dus eigenlijk, dus stel mijn vraag, joeg ik een ongewenst antwoord. Door zelf het antwoord even joh. Je wist op uit. Nee, de time management, dat is gewoon inderdaad belangrijk. En inderdaad, we hebben het juist Rick al over hier, dat je het tempo en het afspringen, dat je dat goed bepalen. Maar dat is mooi dat je zelf even helpt. Dan, ik wist net dat we hierin komen. Maar dat is prima, dat is leuk. Nee, dat is... nou, nog het kunstje nog een keer. En dan We is hebben het een wel weer shirt grappig. om maar skip zonder roer, hè? Ja, dus het is een lastig ziel eigenlijk. Nee, wordt het voor de man naast komt er ook wel een beetje druk op de ketel. Want daar trek je dan met, ik denk dat de meesten tijdens de wedstrijd de meeste spanning in een startprocedure. Daarna zult wel ongeacht lijst en wat voor situaties er in komt, zult wel losrennen. Maar ik denk, als je dat 3 keer achter me kunt maken, dat ik niet en dat ik iets makkelijker mee omgeet dan de oren. En even vooruitlopende op wat er komen gaat. Stel nou, we gaan starten met een U-vlag. Wat houdt dat in? Nou, U-vlag is, correct me if I'm wrong, maar de U-vlag is binnen 1 minuut net meer door de line. En mijn U-vlag hielden daar krijg wat oren regels voor als met de zwarte vlag, dan is het uitgesloten van. Maar mijn algehele U-vlag, maar iedereen wil werken wel mij dan. Ja. Algeheel vals mijn U-vlag en mijn zwarte vlag. Maar in vergelijking met die I-vlag, had je vals binnen bij de U-vlag en het is net algemeen, dan kun je die fout net herstellen. Hey. Dan is het verdendelijks gebeurd zu Hause. Maar mijn algehele valse start komt nog wij. Ja. En in principe, stel dat we naar zwart gaan zoen, dan zoest ik mij een algehele valse start op zwart best al. Ja, dan kun je het echt niet. En ze joggen die, dan kun je het echt inpakken. Ja. De vraag is alleen nog wat ze dwang in. Ik denk, omdat die en hij natuurlijk ik nog een pad varen gaan. En we Niks verbazen dat we nou in ieder geval een U-tag in. terwijl we hier joggen dat startboei ik een beetje omheen gebracht wordt. Liekt het. En dat is ik wel even verklaarbaar, maar de start die we krijgen zeer. En dat er toch iets rommel bovenin was. Dus dan of is het de boei bij het skip, dat ze weer kennen. Dat ze die iets verder oplijnen. In ieder geval even iets aan die in om nog wat beter erin te lezen. En dan is het nou ik zaak om gewoon bij die lijn in de buurt te bloeien. Net de vierde bij wij. Het kan elk moment kan die vlaggen eruit gaan. Dit weekend betacht. Het is ongelooflijk. Maar 2 dagen is het. ja, het komt op je bordje terecht. Maar elk moment kan het gebeuren. Dus je moet ik alert bloeien. En je moet ik op die het waar verkrek ik zijn. Maar je werd in je ritme komen van waar je heen willen. En we zullen de vlag ik iets verder draaien hè, op het schip. Ja. Ja, liep het toch wel wat links. Denk ik dat ze ook nog even maar de boord bij de pinnen en deel in om die er even op Nijgoed in te lezen. Want dat mij ze gewoon nog wat in deze procedure? Nou ja, momenteel iedereen in procedure, want we hebben nog niks yet. Precies. Dus met verder de 4 minuten omheen gekeerd met de boei werd de plak lezen, hè? Ja, Fjouwer. Fjouwer is de officiële start van de wedstrijd. Ja, oké. Zullen pik ik wel wat dingen op. Hè? Het is belangrijk. Ze kunnen elkaar ook weer helpen. Dus bij Fjouwer inderdaad met de boel erin lezen zat het leidt. Dan moet ik wel sissen en dat is dan een kritische noot vanuit mij. Zeker met scootjes. Ja, had je binnen die 4 minuten en dus ik eigenlijk binnen de 10 minuten voor de start nog maar de baan, de startlijn beginnen om te passen. Dat kan heel veel invloed hebben op de keuze die stomakers weer starten wordt. En zoals ze pas zien hoe dat time management, dat wordt eigenlijk weer door beïnvloed. Dus ik ben eigenlijk altijd wel voorstander van dat de commissie gewoon afblijven op 10 minuten hem er goed in heeft. Ja. En oorsbaar dan maar letter beginnen met die procedure. Maar dan moest hij een hele timing erop aanpassen. Ja, wat even terugkoppelend naar de lietsere boordjes, zou dat dan altijd wel zijn wordt. Ja, even een keer snel gijpen of een rondje draaien zit er natuurlijk net in. Zeker net als mijn procedure is van 4 minuten best. Dus daar is wel alles aan gelegen dat er in 1 keer eigenlijk inderdaad goed voorbereid en goed inleidt. Terwijl we de eerder haast weer dicht aan kennen voor het volgende schot. En dan ben we benijd welke vlaggen er omheen hier op het schip. Black flag. Black flag. Oftewel, nog 1 keer voor de helderheid. Had je nou binnen de minuut hoe de lijn heen naar binnen,
dan ben je sowieso disqualificeerd. Mocht het een algehele terugroep wezen dat ze net precies kennen wie het al hier binnen, dan schreeuwen ze zo volle mogelijk op die ze herkennen constateren. En die maar dan in de stad daarna net meer mooi starten. Stel nou, je bent wortelbetierd met zijn shorty net, komst goed Dan bij. is het gelok. Ja, dus het is gewoon het optische verhaal wat zichtbaar is. En dan is de vraag natuurlijk, schrikt het genoeg gauw om in ieder geval wat meer jouw stad te nemen? Want dit is wel echt, dit is de hoogste waarschuwing die er is, hè? In het startcircuit. Dit is meteen de heegste prijs die ze betellen. Het is ook wel heftig, zwart. Dus ik wil een angstaanjagende kleur op zijn schip. Dan denk je, jongen, dit hebben we net hè. En helemaal voor de klassementsmeesken is het... je kent er natuurlijk ook nog wel wat muut, hè, wat je willen. Je kent inderdaad je tegenstander opziekje en die, zoals de Striebe dat hier maar Jester Maar en die jonge Jansen pas. Ja, had je dat, zo'n situatie kun je creëren natuurlijk. Bewust bij Ian. Gebruik maken van de situatie. Precies. Maar Jos net vaak, hè? Zeker in discussies net. Nee, en als het gebeurt, dan is het vaak verderop in het klassement. In een reeks, op echt beslissende momenten. Maar ja... Maar stel het ontstiert voor je. Het ben wel kansen. Ja, en een tegenstander kan dat ervaren als oneerlijk of flauw. Maar ja, ik steen er altijd een beetje aan. Het jet gewoon bij het speeltje. Ik zou het zelf het zou net mijn voorkeur om zo te winnen. Maar het jet er al in bij. Wel. Ja, en als het zo uitkomt, dan ken het. Ja, en uiteindelijk zitten ze niemand van deze zielen onderling zit bij elkaar bij de kriesdagen bij elkaar. Dus het is wel een verschil zodat ik een bijtje. Maar toch wel interessant. Mocht het zich voordoen, dan kun je er wat met want. Terwijl we toch weer inderdaad nou zorgen dat eigenlijk de hele groep richting Bopperkant Skip gaat. En dat vind ik dan wel weer erg leuk, want dan wordt het in ieder geval druk. Ja. En dan hebben we de Roelof zeggen bij de SKS, de popcorn maar op schoot. Misschien komt je wel wat mooie beelden uit en situaties. Maar, en als de Jester Madders en de Grutte Pier, die hebben nou alle rond te vormen. Dus het zou wel heel verbazend wezen als die in deze situatie maar een zwarte vlag aan de huis in. Want die kennen echt de maas gewoon onder het speeltje draaien en op hun gemak onder controle hoe die lijn heen azen. Ja, dat zal ik een bewuste keuze wijzen. Hè? En we hebben hier met risicomeiden. Die zullen gewoon aansluiten hier in de groep. Maar die binnen in ieder geval met z'n tweeën normaal speelt zijn vrij fut. Ja, en we in ieder geval dat iedereen krijgt wat meer afstand op de lijn houdt, hè? Ja, het is wel... binnen die 1 minuut ben ze er net door geweest. Nee. Nee. Dus het schrikt af en het werkt. En op zich prima. Want het is natuurlijk, los van alle mogelijkheden die er binnen is het voor iedereen natuurlijk de wens dat iedereen gewoon meedoet in deze wedstrijd. En dat we er gewoon een prachtig spektakel van maken. De makkers die er net helemaal lekker lezen, die lezen aardig stil. En het is een Kim de Koopmans die hier... komt hij nog onder die indringboei terug. Die zullen we hier even net lezen. Die gaat in ieder geval al zuren. Hij heeft hem wel wat rond onder hem, dus hij kan vallen. Maar dit komt net goed. Die gaat er bovenlangs. Alweer in en fuck los, ja. Nou, en dit is ook wel bepalend voor de meesten op het schip. Hè? Die zullen nou niks meer wat er op de linie gebeurt. Nee, dat is weer. Dus dat is ook nog wel een dingetje. Nou zit er natuurlijk op een helemaal rugsignaalbeeld zit een contraschip. Terwijl we hier de start in beeld hebben, lijkt het hartstikke mooi te wijzen. En dan is de ST wat mij betreft een prachtig futje. Ja, bovendien. zeker. Op snelheid, op tempo. En we jaren niks, dus dan is het waarschijnlijk alleen nog Jim de Koopmans zat wij het tune die een BFD heeft. En dus zeiden ze het al, hè, maak hem in de tweede lijn, die komt er net goed fut. Nee. Helemaal onderin is het dus Jester maar. Met de Grutte Pier samen. Hier rug zien beeld en het show dat het clubje links aardig op hichte en snelheid uitrint. Hè? Ja. Die heb ik meer druk daar. En daar behoorlijk. bovenin. En hegen en daarbovenin nog volle meer. Ja. Dat binnen de Redbad en de Vrije Fresena. Ja. Dus zo de sterke Jerke hier helemaal in de midden. En het is juist toch qua drukverschil dat het een verschil is. En dan lijkt het mij in ieder geval alweer even mijn schuur richting
klassement zorgen dat de ST hier van de kopgroep in ieder geval het beste fut is. Nou, we hebben trouwens wel even de goede dingen zeggen, want we hebben hoe dat Jim de Koopmans een BFD het. Maar de regels zei dat je net binnen de minuut mag komen in het driehoek tussen de bovenboei en de 2 startboeien. En als hij dus net met zijn neus die startboei voorbij is geweest, dan had hij net feitelijk in die driehoek geweest. Dus zou er ook net een BFD hebben. Maar hij weer er wel voorbij. Toch? Maar zijn neus zat er voorbij? Denk je dat hij in die driehoek is geweest? Dat is als hij fut is doordraait om het skip heen, dan is kan het wezen dat er een glokje heeft. Dan komt er dan misschien maar bij. Ja. Ja, dus maar kijk even wie dat beoordeelt en hoe ze dat beoordelen. Nou ja, ik denk... wij hebben natuurlijk net goed zien, maar ik denk dat er daar nog wel een kans heeft. Ja. Hij sluit in ieder geval aan in de wedstrijd terug bovenin beeld. Dus die is ik reglementair nou door de startlijn gaan aan de goede kant van de boei. En hier onderin dus Jestemar en de Grote Pier. Daarachter de jonge Jan en de Emanuel. En dan gaan we steeds hoger op. Maar we zullen ook dat die Jestemar en de Grote Pier, ik denk dat die een hele kluif hebben om voor de vrouwen Jantje en de Go deel te komen. Want hij is te goed hè. Hij is te goed en dan komt dus, we krijgen al een beetje van Wasco, dan komt de Aasten ik nog op stuurboord bij die hele kluut uit. Ja, dan zoen je hasje ze. En neem je dat wel eens de koffiecorner? Ja, wel gezellig. Ja. Maar komen we weer eens bij. Zij zullen hier wasje met haar. Ja. Als je linksbovenin de wienvlagen op een maar, de rimpeltjes op een maar ik wat ontstaan. En dat betekent wel dat de ST daar eigenlijk continu naar je druk komt. Ja. En in vrijheid en bovenin. Ja, dan wordt het voor deze man hier onderin. Waar er nou qua richting minder wordt. Zou de vak wat inkomen, dus die krijgen nog een keer minder. Ja, en wat we ook even in de gaten houden met het, is dat het Makkem en de Street bebinnen die helemaal naar rug staan. Ja. En het is de ST die eigenlijk het hele soortje wat hieronder zit onder controle heeft. Hè? Want zolang als zij net beginnen te draaien, zal de rest dat ik net zo heel gauw doen. En nogmaals goed om te vermelden, het is bakboord om. Dus zorg ik dat je op een juiste positie richting je bovenboei gaat. Nou, de Grote Pier die draait nou, dat is... Ik denk dat dat wel handig is. Ja, en ik denk dat Jestemar nou ook wel mooi ken. Ja. Want alles wat je via de tros hielen, het jouwt alleen maar meer risico. Ja. Dan krijg je straks op je badje waarom. En dan is de ST hier in alle vrijheid en snelheid prachtig mooi fut. Ja, zeker. Het is toch knap, net 3 keer starten dat je daar de juiste dingen werd aan kennen. En op snelheid en op de juiste kant van de line. En in alle vrijheid. Ja, dan, terwijl we linksboven in beeld de bovenboeien joggen. Dus dat is best wel een heel stukje. Maar daar heb ik een prima lijn op, hè? Nou. Ja. Jestemar giet nou. En waarom hier ik nou jaren giet? Omdat nou Azen best wel de kans bestaat dat er bakbordskippen binnen die boven daar draaien. Waardoor ze er weer een heel soort lijst van krijgt. Ja, want die met Aasten natuurlijk alle keer dezelfde kant op. Dat de ST-Aasten ik wel giet. Ja, want de vrije Friesien naar boven hun die zich draait. En dan is het natuurlijk wel interessant als zij Aasten nog zien een shift aanvaren. Of dat ze gewoon zitten gaan. En ze gaan in ieder geval door de wien. En ik denk dat ze nog een eindje beter hebben als de vrije Friesien een stuk onder hun. Ja, ja. Ja, dat je van Jestemar wel. Dus dan is het momentum van draaien is ook nog eens goed best. Ja, en dat het Jestemar toch op het goede moment draait. Want dat ben je de Go en de Heremus, de Ora et Labora, die Safje tros zetten. Ja, die komen nog verder in die hoeken, hè. Het is trouwens de ST die hem daar net heel geweldig liet te hebben. En dit doet de Go wel heel go-gum. Die draait hem je vol boven de zeilen van Jestemar en de sterke Jerke. Ja, dat is heel vervelend. Maar vrienden, die maak je weer het café wel. Ja. Dat is een hoop vrienden, hè? Ja. Nou, het Jestemar denk ik het gelukje nog dat ze de wien redelijk onder terug krijgen. Maar sterke Jerke zit je net lekker. Want die had en les van de Go. En die krijgt daar ik een les van de Jestemar die onder hem de hichten wat meer in de kin. En dan had de ST toch wel alle controle hier. Die helemaal in het mooie midden. Die Azen en een voor je. En hoe komt daarnaast nu die oren hoeken de Streetbrug mij makken, maar die komen er net bij. Die komen er net bij. En ik denk dat dit club, kijk nog wel gelok, Giet Kraanje, die Jestemar, Go, Sterke Jerke en Sietse Broersma, dat die, zo me niks verbazen dat die alle 4
er tussendoor piepen. Ja, dan is de Grote Pier die is iets verder gegaan. Die liep het dan in ieder geval op deze beelden. De aansluiting daar krijg een beetje kwijt in. Maar krijg weer even hoe de jaasten waarom komt. Maar in dit geval, en dat is dus het lastige van de keuzes, meidje, liep het erop dat iets verder erop waren. Zichzelf nou rond te creëren om haast in ieder geval met het clubje redelijk voor langs te komen. Dus dat is dan ook wel weer grappig dat je iets betinken kennen, maar dat er ook weer andere dingen ontstaan. Ja, aan de andere kant, het is van de GP natuurlijk ook wel een stukje risico mijden. Ja. Pak nou goed uit, wat is er voor jou deuren? Dat hier ik kent. Precies. Dat is inderdaad het verhaal om even aan te gaan. Dat het, soms liep het prachtig en dan heb je in één keer alle rondte, maar ja, komt die shift op de andere kant en pakken ze hem daar nog goed op mijn clubje van jou of 4, dan bist aan de beurt. En nou is het wel zo dat die Asen echt nog wel een beetje minder wordt voor die man nu stuur wordt. Hier de Grote Pier in duel met de Vrije Friesena Age Bandstra. En hier zo wij de ST al in beeld. Ja, knap. Hier van nu dat dit de spreader is. Dus dat ze de tonnen iets meer naar bakboord nog hebben als eerste boei. En dan komt de Go daar ik wel mij de nodige druk aan. Ja, en hichten. En is daar dan naast een dotje. Ja. Hoop op een gaatje. Zou die nog ontsluiting vinden bij de ST? We hebben zo pas toch dat de ST de won eindje uitlezen zo. En we hier ook raas. Ja. Het is de Grote Pier die hem daar eronder gooit. Bij de jonge Jasper, denk ik. Die denkt, die ken ik wel helje. Die hebben een rommelde koers op bakboord. Daar kom ik haast nog wel tussen. Ja. Hey, Friesene is iets verder terug. En hier de man met Starum, onbedreigd aan kop. Ja, dan heb je... Wie komt hier rond? Dat is die jonge Jasper, denk ik. Ja. Hellet maar dat. Dat lijkt het mij net. Nee, die begint te draaien en dan moet de go maar en dan is Sietse Broers maar de piezang, denk ik. Ja. Maar die gaat hem wel proberen om ertussen te gooien. Ja, maar hij gaat nou al, maar dat is heel betierd. Ga je niet halen? Ga je niet halen? Of pielt er hem gewoon... pielt er hem gewoon dan nog tussen? Dat is een heel eind. Het is een heel eind, ja. En nou moet het orenclubje weer omheen. Hij gaat er toch heel in, denk ik. Ja. Het is toch maar de voldoende snelheid. En dit creëert voor de ST natuurlijk alleen maar het gat. Hè. Dit is voor die man is dit de pot van goud. Maar de Ora uit Labora komt er toch om. Als het ware. Dus denk ik Pieter Jelle Stjoeker die hier echt net fraai komt uit deze strijd. Nee, maar die had ik klauwen. Die moet hem helemaal in de wind gooien. En het Noam de Boei, de GP, die heeft zijn risicomanagement toch goed in. Ja, en die sluit je fut en dadelijk goed aan, hè? Want die virtueel is ze denk ik nou al op de derde plak. Ja. En dat ze er nou een gijp in gooien, wordt het helemaal interessant. Ik weet dat ze dat helpen. Dat denk ik wel. Dus die in ieder geval al een bakboord clear. Ja. Dus dan gooi je de rest al een keer in de hoek en dan kies je zelf in ieder geval in eigen koers varen. Maar ik denk dat Pieter Jelles, oei. Ja, die giet wordt wijs uit. Het is net super jip, dus dan saai je er iets makkelijker op. Dan moet dat de bliksemhaast in de kraan in de bij om hem het rijden, te tillen. Ze het rijden, knap. Het rijden. Maar, werk aan de winkel. Dan komt dus Jochem hier om mijn bovenboei. En de Grote Pier als eerst gijpt. Dus die gaat helemaal zijn eigen koers. In de vrije wien. Nou is het interessant, de Vrije Friesena gijpt ik. Maar daar komt de sterke Jerko bakboord aan. Om de spreader. En dan is maar krek even de vraag of de Vrije Friesena daar voorbij kan. Of dat de sterke Jerko mij gijpt. Dat waarde. Dus kiest ik zijn eigen koers. Dan is de grote winnaar in dit rak in ieder geval de ST die het heel goed doet. Makkem zit er ik net heel super deluxe bij op het vierde plak. Sterke Jerke dus op Jochem. Nou, ze hebben toch een aantal klassementsman achter in de middenmoot heen.
En dan is het mooi aan deze baan. Hè? Ja, we zitten de hele dag een beetje op de aas dat het alsjeblieft mocht en alsjeblieft kan. Maar ja, dan is juist het hele spul breed uitgaan. Ja, dat jouw aas natuurlijk een prachtig beeld bij die benedenboei. Eerst maar helemaal op rechts. Die daar probeert zijn vrije koers te vinden. En de Grote Pier helemaal op links. En er is maar in die gewoon lekker koersboei vaart verder winnen. Dat is de ST. Ja. Gaan we even vanuit dan. Dat die koersboei vaart. Ja, ja. Ja, en nou. Soenje Bos is er in ieder geval. De vrouw Christina sluit als laatste aan. Luc Elsinga. Deviatie op Vivien. Nou, je short links in beeld. Het hele richtje mooi opzond. Dan kan iedereen zijn favoriet uitkiezen. Even shirt technisch. Streetbar op Zaan. Hier we meer van verwachten. Ja. Maar Parijs is nog ver. En er zit wel wat in dit hele verhaal. Omdat het heel compact mooi bij elkaar lijkt. Maar de ST is wel echt... is wel echt los. Met de gijp in. Ja. Hier dus aan boord van de jonge Jan op het middendek zien de mast tikkend. Jeroen de Vos, oud-skipper van Deeltje 2. Oud-kampioen. 12-voudig kampioen. 12-voudig kampioen. Ik was degradeerd. Maar dan zoek ik toch de kampioenschappen, maar dat hardel ook. Ja. En het is trouwens ook de jonge Jasper die we eigenlijk voor het eerst redelijk voor insuren, hè? Ja. Nou, hij had van de weekend hartstikke het zield. Alleen nog moest regelmatig vanuit de achterlijn komen. Maar die had best goed zield. En dat is of in ieder geval heel aardig ophellen. Die heeft nou een 10, een 12 en een 8. Dan denk ik dat ze daar alle keer wel wat meer van verwachten. Maar dat ben ik van die uitslagen. Het leidt alle keer weer redelijk trommelkoor. Als je nou 1 of 2 goede wedstrijden varen, sluit je toch weer aan in een leuke groep. Ik moet kijken even wat het Juwet onderscheidt van elkaar. Maar voorop dus de ST, Jilles Banstra en de vrouwen Jantje, die had al 2 eerste plakjes zield. Juist een 6e plakje nadat het vakkenbeslag in de schoorthoeken net helemaal lekker ziet. Daar wat pech mee gaan. Maar hier de vak mooi vol, vaart ik een mooie voor de minste koers. En net het jip varen. Als je die vak vol krijgt, turen mooi zien aan. Ja, dan is dat... dat moet dan mijn Sam zicht achter je met dat wel enige voldoening aan. Ja, dat wel een lekker gevoel. Ja. Ja, dat is gewoon knap. Denk ik dat ik met de Pier redelijk in de buurt komt van 12e plakazen. Ja, die had zijn eigen koers op die manier echt wel goed benutten. En dan het de rest, ik simpelweg de volle les van elkaar, denk ik. Hè? Ja. Alle keer in mijn koers wien te harken en te hakken. En als je daar een vrije koers zien varen kennen, ja, dan is dat altijd wel lonend. Zeker met zulke soort skippen. Jou het de gang, zeker voor de wien. Je moet zien dat je die vak vol krijgt en dat je gewoon op de snelste manier je oerstek maakt. En van de koers van alle skippen te zien. Hebben we een lietse draaiing hand de rug staan. Budget hoe hebben we dat zien, Sjoerd? Omdat iedereen de fok ombakbord heeft, Gurt zou een stuurboord. De fokkeloed stiet vrij ver naar voren, oeral. Budget dat de wien een beetje meer van sieten in komt. Hoe meer die van achter als die komt, hoe ruchter had je fok naar achter varen. Nou varen ze hem allemaal redelijk via naar voren. We zitten bij de vrouwen Jantje. Hè? Ja. Dus hoe meer de nijst, hoe meer dat ze echt verder wien varen. En hoe meer dat je de wien wat rommer in de turen krijgt. Hoe strakker het zeil eigenlijk een beetje komt en hoe losser de fok. Ja, maar dat zeker mijn loertrin, ben dat 2 tegenovergestelde componenten. Ja, zo zul je bij de vrouwen Jantje een beetje uitsturen om het even wat makkelijker te maken voor die jongens die de fokkeloed hanteren. Hele wien krijgt in de haast net uitje, dat heeft je keurig dient. En dan is het voor de bakboordboei. Ja, hier kijk die in. Ja, en dan zie je weer een heel mooi oerzicht van de Grote Pier helemaal rugs. De hele klutermut dus
helemaal nog opschoten. En Grutte Pier leidt dus en wien technisch aan de goede kant en binnenkant boeien op die manier. Dus dat is goed gezien. Of goed ontstaan. Timmer krijgt soms hoe het giert. Maar er zal een plan achter zitten hebben van nou de bovenboei. Want in principe lijn je van nou een bovenboei al op naar de wens die het heeft in het kruisrak. En dan kan dat natuurlijk onderwijs dan wel verrooien. Maar dan kan je wel voorsorteren al op welke kant van de gate als het in principe pakken wordt. En dan heeft die man wel echt vreselijk gehad, Sjoerd, hè? Ja, en dan is het ik wel even... Nieuwsgierig? Nou ja. De oorwurp maar ik heb. Ik vind dat altijd zo lastig. Bijzonder. Ja? Of, ben ik benijd. Ja. De Strieber, Jestemaar, we zien die hele klute, de Vria Fresena, de Redbad, er zit nog in de boven. Ja, dit wordt een interessante boeironding. Grutte Pier is dus nog even gijpt. Salaas zich weer oplijnen van de nijgijp. Die had nog even de wien van de orenkant goed op mij pakken gekend om zich beter op te lijnen voor een boeironding. Want te krap op de boei uitkomen betekent ik heel krap en heel diep sturen met om aan de wien te komen. En dat wil je eigenlijk zo geleidelijk mogelijk met zowel zeil als vak als sturen van. Zodat Jesse Marie het al wel heel minuut komt. Ja, je gijpen dan echt een optie? Nou ja, is een optie. Maar er is altijd 4 voor, denk ik. Dat lijkt het mij wel, want de Go, zullen we je rugs in beeld, die kiest in alle vrijheid wel de orenkant. Ja, dan heb ik de Pier by far de scoorde dan. Sterker nog, er zitten 4 man bij, dus het lijkt dat hij de boel in de knoop heeft. Oh. En dan ziet zijn broers maar daartussen oplijnen. Denk ik wel. En ik denk dat Gele Tadema er dan naast nog wel bovenuit komt. Ja, maar mij Gele, dat Safir, dat is sterke jerker, ja, dat zeker. weet ik zeker. Ja. Maar helpt hij dat? Dat is de vraag. Zullen we achterop bij Dwarp Jesten maar Jetama Oosterhof extern, de adviseur van de SKS-kampioen van Grauw. Die al langer ik met elkaar daarmee bezig ben. Dus zullen we dat Jesten maar er heel mooi in oplijnt, hè, daar. Ja. Die pikt in die lijn. Dus de Go, de jonge Jasper en de Streetber kiezen de orenkant. Ben ik wel, zoals ik skipper Arjen de Jong van de Go ken. Het is ik wel een aanvaller. Misschien kan je af en toe beter eens verdedigen, maar in dit geval is het ja, wat te begrijpen. Zeker had je zeggen hoe een Jestemar en een sterke Jerke en een Sietse Broersma ook al daar eigenlijk in het paard zitten. Ja. Het Arjen de Jong, maar die Gritsch is daar helemaal geen lijst van. Nee, die kent die snelheid dan ik gewoon meer in. Ja, lekker met Vrijwien futwezen en... Omheeg, jij weer aan boord van Emanuel. Vallen, dit wordt raak. Ja. Draai maar een rondje. Ja, dat is interessant, hè? Hier alles in mij. Nou, en van de Molen bij de Zee zei ik het ook al. In de protestkamer is de term draai maar een rondje... Is niks, hè? Net volle waard. Gewoon even roepen, protest, vlaggen zetten, clear. Maar die hebben we dus net jet, hè? Nee, dus heel feitelijk, Sjoen. Ja. Zullen we toch helemaal links in beeld dat de Go de Hichte als eerste van dat treintje net erin kan? Nee, maar die hebben wel meer druk, liek het mij. Die hebben wel meer druk als op rechterkant. Maar dan is de jonge Jasper die van dat linkergroepje het heegstaande wien oplijnt. Ja. En dat ik hem zo weer de redbad op de orenkant heen zielt, dan zullen die haast op elkaar houden. Hier je hebt de Koopmans in beeld. Ah, Mr. Shen, de vrouw Jantje. Ja. En die klap die boert ik ouwe, hè, weg. Ja. En dat wil zeggen dat er daar steeds wat minder wordt hoe stuur wordt. Dat er hoe bak wordt als een... Nou ja, had je op zo'n positie liggen, dan is Sielek dat is heel moeilijk. Nee. Het wordt er net lastiger van. Want je bent mooi vrij. Van, ja. Als just dat er wie minder wordt, dan kies gewoon hoe staag. Hest hem de orenboegen weer mooi. Ja. Ja, je kan je eigen ding van, hè. En dat is in het middenveld is dat wel lastiger. Want waar doe je goed aan? Waar is je concurrent? Waar is de meesten met mij rekening houden? En waar wil je zelf in? Ja, de wens kan je net altijd uitvoeren. Zeker net in de drukte van het veld.
Terwijl het is op zich wel leuk om te zien hoe het drukverschillen, dat het nou overal wel redelijk hetzelfde wat is. Kun je eventueel de snelheden, ik maak me even gelijkje. Dan is het wel een evenredig beeld, in ieder geval op snelheid. En dat is maar kijken even bejaasd in welke goed uitkomt. En dan iemand al even hoe is winnaar van vorig jaar, Gele Tadema. Bij het Warp Jestemar. Echt de kampioen van Verlient hier. Die hebben we voor de camerahand hoe wat er denkt van dit seizoen. Maar wie staan we hier? Ja, Gele Tadema, skipper van de Warp Jestemar. In A-klasse. In de A-klasse. En hoe gaat het ont nou ta? Nou, dit hier gaat op zich prima aan boord. Gaat hartstikke best. Je hebt prachtige zielomstandigheden. En qua resultaten juist er een mooi tweede plak. Daarvoor een 8 en 10e. Maar qua zielen prima. En qua handling ongeveer prima. Ja, de ene keer heb je wat minder punten en de andere keer wat meer punten. Dus nee, maar prima. Ja, en je staat nou 16 in het klassement. Wat binnen je verwachtingen? Nou, we zullen weer een mooie constante wedstrijd zetten kunnen. En dat we weer lekker zielen kunnen. En dan showen we of punten we gaan. Dan hebben we morgen een rustdag en dan zullen we even zien hoe we er dan voor staan. Is er een concurrent die je het meest in de gaten houden? Ja, uzelf. Nee, we zullen nog net horen. We zullen echt met het echt gewoon zelf goed doen. En dan showen we wat die horen door weer het net in eigen hand. Dus en zeker nog net. Je moet gewoon zelf lekker zielen. Jim, heb ik een nice koetsje? Kennen we die volgend jaar verwacht je binnen de IFKS? Dat weet ik net, dat we dan als A4 binnen. We zijn van dit zielseizoen, want dat zielen doen we graag. En tot en met eind september willen we ons daarop concentreren. En vanaf oktober dan pakken we dat nieuwe project op met de Roerdomp. En dan moeten we zien hoe 4 van de winter komen. Maar dat ken samen, maar dat ken ik samen net. Ja, want het is eigenlijk wel een bijzonder verhaal hoe het Jim aan het scootje komt binnen. Kan je er kwart iets over vertellen? Jawel. Ja, nou ja, mijn broer en ik ben altijd wel op zoek naar scootjes. Ik ben nu 41, dus ik zit al 40 hier bij het scootjeszillen. Eerst als liet jonkje gaan we met ouders naar het scootjeszillen te zien. Nou, en dan roeg je daar wat in en op een gegeven moment weet je dan alle scootjes uit de hollen en de maatvoeringen en alles. En dan volg je dat. Nou, en dan krijg je de kans om zelf bemanningslid te worden en uiteindelijk zelf een eigen scootje in Jestemar. Mijn vriend en bemanningsleden en je kunt uit Jestemar en sponsoren. Ja, en dan blijf je wel die vloot volgen en dan zeker de piepsters en de boetverlaatsters die proberen je dan wel echt weer te vinden. En we moeten leren wie ik heel dicht bij een boetverlaatster om die weer naar Friesland te hellen. Nou, dat slaagt toen krijg net en Roman en Jelien komen dus op het spoor. Ja, dat weer wel wat toevallig, want via dat vorige contact in Frankrijk komen we bij de registers en dan komen we zien wat voor skippen met het winnen. Omdat alle skippen in Frankrijk een Frans registratienummer. Nou ja, dat nummer hier en dat wordt een keer checken in dat archief. Ja, dan bleek het de Roerdom te wijzen. Ja, dan ga je een beetje geluk. Ja, hoe is het mogelijk? Leuk om te jaren. Ja. Wij wensen je een heel soort succes dit kampioenschap binnen de IFKS. Ja, dankjewel. Jij merkt. Wat een mooi verhaal, Sjoerd, hè? Dat je gewoon heel Europa terugstruint om de prachtigste schuutjes nou weer een keer om te vinden. Ja, en dat je je gelokt dan hebt via Google Street View. Ja. Ik heb ook wel eens wat gevonden via Google Street View, maar dat wie een zwaar maar zaak. Dat weer wat door. Hoe ligt het bij de wien? Want als ik de beelden zie, dan helpt dat in ieder geval wat aan. Ja. Dus 3 wil je deel horen voor je. Dat is heel Gele Tadema wezen, denk ik, maar het Warp Jestemar. Maar lijkt het toch dat er weer een shift west is naar links. En dat je weer ik wel. Ja, want ik ben de Grutte Pier en de Ora et Labora die hier zeg maar in dezelfde lijn als de vrouwen Jantjes zitten. Maar als we nou sjurren naar die jonge Jasper hier en de Grietje Obers en daartussenin nog de Streetber. Ja, dan liep het er toch op dat in ieder geval de jonge Jasper van langs gaat, Aasten. Het tichtste zijn dus een green scootje in iets rechts van de midden. Maar helemaal links nog steeds, en die heeft de boei op een mooie koers aanschild is de vrouwen Jantje die in ieder geval het gaat als maar Grutte maakt. Even zien naar van de week al hier dan even naar de snelheden even mijn knipheden en sjoggen. Dan varen die gewoon nou gemiddeld
een hele knoop harder dan de rest. Dus liet hem rennen. Ja, net te heeg. Net te heeg en de maximale snelheid in het schip vinden. En dat ken ik ook voorop lezen. Dus dat doet ze denk ik hartstikke goed. En komt de Grietje Obers dan daar linksboven in beeld voor de Grote Pierdel? In principe zullen ze hem direct wel onderdraaien kennen, hè? Ja, ze liet je wat de hel in. Maar kijk even wat je dan doet. Of gaan ze ver de Oorraad Labora langs. En nee, ze draaien hem in. Het enige linker daaraan is misschien dat haast de Grote Pier mij wat meer gang naar hoe die hinnen komt. En hij dan genoeg hichten. Dat denk ik wel. Hier Jester Maar die hem boven de jonge Jan draait. Shit, ik haast de bleelijn, hè, om die linkerkant. Ja, dat binnen twee heekste skip hem op links, denk ik. Ja. En links komt dan de jonge Jasper aan. Nou, die kan hem daar wel weer onderdraaien. Maar die man die helium zat. Dus dan zet hij toch knap de opmars voort, ligt het. En dan moet je net altijd weer terugzielen nog. Hier druk naar boven. Ja, daar ging ze al. Dan komt Gele Tadema dan nog in de buurt van de jonge Jasper. Ja, zometeen. De hoeken, Sasjog wordt dat een kluif, denk ik. Dat wordt een hele kluif, ja. En zeker, hij zichzelf, die fjouwe skipper, hij zichzelf, ik zat daar positioneert dat je direct net heel gauw tussen trossielen gestuurd wordt. Hoi. En als je maar dan wat del houden moet en hier in het midden in je beeld de sterke jerka's en de bakboorddraaiers kennen zoeken, ja, dan komt er het volgende clubje ik alweer achteraan. Hè? Dus dat is bloeit toch altijd linker maar op stuurboord richting een bovenboei. En soms kent ik goed uitpakken, maar je hebt er wel een uitzicht in. Nou, hier is prachtig in beeld. Er komt gewoon een complete treintje komt eraan. Sterke jerken wordt er maar ik alweer onder. Ze krijgen krap om mijn tonnen. Ja, dat is vrij petiertje. En Gele Tadema zal hetzelfde wel moeten, want ik denk net dat hij daartussen komt. Ja, of hij met het... Nou, nee. Ik weet even net wie dat is. Dat is de Grietje Obers, denk ik. Ja. Nee, ik word er meer in gehad. Ja, de wimpelde wel vrij rond op, hè, die eerste. Dus het zou best kennen, zoals Jester Maar, die positioneert zich denk ik best nog wel goed. Want die krijgt nou het vrije windje achter de Grote Pier. Dus misschien krijgt het windje waarin ze aanpikken kennen. Dat in heel lang. Heel lang. Hier de jonge Jasper. Op 2. Dan hebben we de Grote Pier op 3. De eerste maar is die dat wel opredding in. Ja. Dus het gewoon goed. Sterke Jerke krijgt echt een hele kluifshoot, hè? Ja. De gang heb ik al uit, hè? Ja, monsieur, de zijwaartse beweging in het schip, hè? Ze willen nou hut naar rust af zetten. Dat komt niet goed. Hier is de Oorraad Labora, die ik heel erg prima en goede uitslag gebruiken kan. Voor het klassement, dus die ligt er hartstikke mooi bij. Dan de Redbad en de Streetbird. En dan moet de sterke Jerk in dit drukje profiteren en omheen sturen. Ja, ze kunnen het redden, denk ik, ja, maar oeh. Het schip gaat wel heel erg wijs uit. De kraanleiding gaat omheen. Ja. Nou, ik denk dat ze hem rekken, hè? De umpire leidt erachter. En hier hebben we dan wat. Ik ken het mensen dat ze hem raken, hè? Denk ik gast. Ik geloof net dat je met zoveel situatie druk dan nog vrijbloeien van een boei, maar... Begin de champ wat voor manoeuvre, zeg je maatje. Sterke Jerke dus, dan de Raderhoek. Hier de Koopman, zit ik weer 2 plakjes pakt. Ja, de deviatie. Hier de vrouw Christina, denk ik. Ja. Het ik wat ophellen, maar de vrije Frisena de Nijst. Dan is Makkum toch ik een van de slachtoffers in dit rak.
En sterk werk, schild toch? Ja, dan hebben ze hem net rakken. Dan is het een knap stukje vakwerk. Of hebben ze de loten er nog net in en beziekjes en nou vrijheid te vinden om een roentje te draaien. Dat zou ik nog kennen. Ja. Zullen is er in ieder geval net lekker. Nee, maar wat de rader ook, dat ken natuurlijk ook net, hoe stuur wordt. Oh, en daar komt Jim aan. Ja. Ja, hij mag in het draaien van zijn roentje niemand hinderen. Hij zal er achter het del vallen. En dan gaat de sterke Erk een roentje draaien. Oh. En die sluit helemaal achteraan, Andersen. Want de Emanuel komt er. Ja, die bent nog allemaal boppenboei. Maar dan is het wel een hele kostbare. Hè? Je moet vermoedelijk leven hoe je kansberekening en je risico's. Maar, en op die het een keuze, meidje. Maar de system eigenlijk, ja, het is een knikker op een kant. Helst hem de sluist aan. Maar dat is het risico. Helst hem net, dan in dit geval sluist achteraan. Hier de ST. Ja, die gaan gouden midje. Ja. Liedje weer mooi op die het van midje. Het scheelt misschien ook, hè? Ja. Nee, ik zie sterk. Betere voorbereiding misschien. Nou ja, dat is gewoon leuk. Hier bij de ST pas in beeld Zegenweg, hè, die wimpelde weer hartstikke de haast dwers op. Die hebben een ring. Hier de sterke Erken op 15 denk ik haast. Uiteindelijk, ja. Dan had er, als de boeron in Goeigong weer, dan hier er als zien omheen ging. Mij nou een beetje aansluiting en nou komt er op 15. En ben er al een heel aantal een heel eind uit. Zitten wij ondertussen Nick al op jouw fjouwerenberg. Ja, dan kan het wel eens een dure worden. En dat zullen deze mannen net erg vinden. Nee, die sterke Jerke dus 0,1 punt. Nou achter de vrouwen Jantje. Hier een hele goede serie Shield. En Fjouwer, een Treien en Just een eerste plakje. Maar die krijgen dus wel een knauw. En dan is maar krek even hoe de vraag of ze dan wat terug hinderskarrel je kennen. Maar de god moet ik steeds goed te shoot, hè nou. Ja, en zeker de vrouwen Jantje. Daarachter die grote Pier, Jester Mar en de jonge Jasper die wel vrij dicht op elkaar zitten. Maar ek voor die achterste, we zitten onder sterke Erken. Ja, die liggen er echt wel een achter hier. Makkermek. Komt er toch nog net helemaal uit, hè, bij ik ben een Makkermes net. Nee, keurig begin, maar een 3 en een 2. En door die valse start Juster waarom kwam tot het zien in de plak. Nou ja, dat kun je dan nog eens incidenten een keer hebben. Maar wanneer je dan nou nog een keer veertje aftredje in lizen, ja, dan gaat het hut. Ja. Vrouw Jantje, we hebben de onderboei. Ja, dat is gewoon een gouden dij voor hun tot nu toe. Ja, want als Soest op 3 eerste plakjes komen en een size, dan en voor de rusttijd toch spreken van een redelijk succesvolle eerste deel. En op Ichtenbrere, nou de wedstrijd van Ichtenbrere, mooi weer direct nog hier loeken. Ja. Dat ben ik gouden punt. Voor de grote Pier trouwens, meer dan prima. Hè? Die heeft een 2, een Jochen en een Treien. Ja. Leidt nou wedrijden, dus die het op die manier ik wil aan. Dus ik wil even de vraag, ik zou je Jester Maar. De Jip is altijd even lastig. De Shemmer Jester Maar liep het wat Bob en de grote Pier te lezen. En ten opzichte van de boei liep het me dat ze daar iets te vier... Ja, en als Jester Maar of ik de grote Pier nou goed in die druk lekker kan vallen en ze komen vrij voor, dan hebben ze weer te pakken. En dan leidt de jonge Jasper daar, als het goed is, dan nog voor. Tenminste, zo wie het al. Zo zal het nog steeds zo wezen. Maar die is vanuit de rechterkant wat kwam, dus die zullen mij een iets soepelere hoek richting de linker tonnen kennen. Normaal sprutsen. Ik ben toch benijd hoe dat nou zit, maar Jim de Koopmans uit die stad wel. Hij is hem nou opgeruimd als zwarte vlag en dan krijgt er een BFD. Dat staat voor Black Flag Disqualification. Op zijn Fries. Ja. No? Ja, dat weten wij net, dat jaren wij net. Misschien kunnen we het te jaren krijgen, maar
Vooralsnog... Is het SWP wezen. Zwarte wimpelpunt. Ja, zullen we deze weer vergeten? Nee, dat is prima. Hier de jonge Jasper. Ik om de boei. Terwijl de boeirolling ernstig verstoord werd door de aankondiging van de commentatoren. Maar die schielt het naar voren. Ja, en het is denk ik de Grietje Obers die er nog vlak achter zit. Die zal toch rond in met de ontwerp Jester. Dat kunnen we dan naar Assassin. Die zal alle keer om deze boei komen. Hier dus de Grote Pier. En de go. Die gaat toch naar de Orentonnen. Ja, Krekkers pas. Jester maar pakt de bakboordstonnen weer. Dan is het toch leuk, want ten opzichte van de Wien van Krek zou je toch zeggen dat u die orenhoeken waar de go nog in keer dat het op zich wel interessant wezen kan. Maar ze kiezen toch in ieder geval de eerste voor de lange slag stuurtboord de Marin. Ja, in zat nou liep het de Grietje Obers en de streeper die kant uit gaan. Ja, ze willen dat we het shirt aan horen. Mus ik wat van. Ja, dan moeten ze nou naar voren bliksem. Het zijn wel lekkere shirtjes trouwens. Zit heerlijk. Ja, heerlijk. Vooral zo onder de Arco. De Arco. Basic de Cape, wist je dat? Shirtjes? Ja, 12,50. www.streetboard.nl of aan boord bij Sibo Sieseling. Daar wist ik te krijgen. En er zit er voor u nog iets aan vast? Of net? Ja, 20 euro. Ambassadeur per shirt. Ja. Nou ja, we reiken hier nooit hele dikke marges, dus dat is op zich prima. Zo ben je dan ook wel weg. Ik heet trouwens op het tweede scherm krijg ik binnen dat... Second screen. Als het een BFD heeft, dan wist je bij de eerste boei uithellen. Oftewel, dat zal net het geval zijn. Vriend Koopmans heeft dit uitmuntend dient. Ja. En als het echt bewust is geweest dat ze 30 boven die boei stuurt hebben, dan moet ik een groot compliment maken, want dat vind ik hartstikke knap. Ja. Dat staat op dat moment betingst. Ja, of zo het zuid kan wezen. Dat geven we aan. Geef wat positief. Dat geven we morgen, geven we dat ontdekken. Ja. Nou ja, het scheelt natuurlijk wel of de gisteren mij een sec voor punten in huis of de lijst een plakje of zien, wat ze nou ongeveer lezen. Nou, en dat is, hij wil heel graag Krekkersvoort hier, toen het er het op een rand van de kant het er toe leeft in die A. En hij zei nou, we hebben nog niet een doel, dat is Riembloeien. Nou ja, en als dan zie je in plaats van 16e, dan dus goede zaken. Ja. Het de eerste 2 dagen een 8 en zo aanzielt. Dus daar al goede zaken met die in. Terwijl we hier de sterke jerken door de gate gaan. Ja, dan zegt ze pas ook op die droombeeld het verschil in hoek. Wat nou makker wordt tussen je links die Grietje Obers en de Streetber. En in het middenveld is dat denk ik de Redbad. Ja. Die schilt vol leger. En de vrouw Jantje erbovenin, die schilt ik dit heel heeg. Oftewel, die hoeken... Dat het us Arjen goed jongen. Het is Arjen goed jongen, ja. En dat is maar krek even de vraag aan wat het hem oplevert. Want helemaal rugs, we nou de Grote Pier is ik draait. Ja, en de Ora et Labora ek denk ik. Ja. Dus dan gaat dat hele clubje kiest nou toch wel... het gaat lang het Safir terug als ze krek. Het kiest toch een andere koers. We trakteert op een schitterende wedstrijd. Ja. En we wonen het graag, hè. Maar dat, nou ja, het juist er al even nog aan, maar het is gewoon baantechnisch. Je houdt het mogelijkheden kansen. Ik verdacht de Blues om nog wat voor elkaar te krijgen. Dus het is en om te zien en om het verslag. Ja, dit hier bij een Olympische baan hier dit minder west, hè? Ja, ja. Zeker als je dan jaren wat voor baan erin leidt, dan heb je al even een korte zucht. Maar goed, een stukje variatie is op zich prima. Alleen zieltechnisch heeft hij gewoon de allerleukste kansen. En voor iedereen. Dan komen toch ik wel de tactische steekspellen het mooiste naar voren. Kerst wat wand, kerst wat ondernemen, kerst bij een benedenboei het opleiden verder wien, heeft meer kansen. Het biedt gewoon een orde wedstrijd. Ja. Het is wel een mooi beeld, hè? Zo alles bij elkaar. Terwijl we hier rugs in beeld een boeisjogger zal de spreader wijzen, denk ik. En daar de Grietje Obers helemaal aan de linkerkant van de Mar, links in jouw beeld. Ik haast aan het einde van het wedstrijd werd, denk ik, want dat is aan die kant de Vaargeul.
wat betekent de Mayo net nog in. Nee. Daar zit er haast een noodgedwongen overstag aan te komen voor de go. Ja, en deze mannen zullen ze fut net bedriegen. Maar daarachter kent dat was leuk worden. Ja. Helemaal in het midden van het veld de Grote Pier. Dus Jedder de Marien. Die jonge Jasper al ongeveer op lijn van vrouwen Jantje, maar die ben ik Jedder de Marien gewoon. En dan helemaal aan de linkerkant van het veld is de Grietje Obers, de Strietber en de jonge Jan. Ah, de Grote Pier die had hem toch net heeg daar hoe bakboord. Grietje Obers is nou te worden wie. Dan is dat interessant hoe dat bij elkaar uitkomt. Want dat jouwt ik een beeld van Raasen verderop met de jonge Jasper. Ja, die zit nou nog wel in die orenstrook. Het hem heeg. Dus je de volledige breedte van de baan ik pakken kennen. Hè? Dat is ik mooi. Maakt het verdedigen natuurlijk lastiger. Maar aanvallend des te interessanter. Oh, en daarom is de Sletterman maar best wel een hele mooie mar om wedstrijd te zien. Ik ben dan een Nederlands kampioen geweest. Volgens mij wie ik erbij. Maar toen weer wel 15 kilo in. Of ja, wel meer. 4. Ja, nee, mooi. Leuke herinneringen. Ja, ze had dik aan de gang. De ST. Vrouw en Jantje. Zullen we dat de go toch net van de hier oud is. Dus dat komt toch leuk bij elkaar uit. Ja, zeker. Dan is het Striebe die daar weer achter zit. En die jonge Jasper die het zit in een mooi strookje. Ja, die had hem heel best hier even. Ik denk dat de Grote Pier er nog wel verdeel giet. ST met dikke vlakke draaien, die helpt de boei net. Dus zet hem nou de eerste draai in, lijkt het. Dus daar achter de Grietje Obers, die lieken wat deel te sturen. Ja, die naar achter de Grote Pier deel. En moesten ze even ouwe houden of? Ja, een beetje denk ik, maar net volle. Dus dan zit de Grote Pier inderdaad redelijk gauw die klap mij ingaan. Omdat daar is een omgekeerde situatie bij de bovenboeiwekkerij is dat de go-bakboord komt. Dus dat gaat wat er dan is, het maar consolideren. Terwijl de ST hier alweer op is richting de bovenboer. Met dan dit stukje en dan is er er weer. Die mooi in beeld. Giet de jonge Jasper dan wel redelijk safe naar een tweede plakje. Wat zo natuurlijk al lijn. Dus dan had die extreme hoeken die er veel binnen optisch wel wat verschil doen omdat ze alle geen kant op vliegen. Maar bij de bovenboei liep het nou wel redelijk in hetzelfde volgorde. In ieder geval de eerste weer om te komen. Dan komt de Grote Pier dan in de buurt bij de jonge Jasper. Die ik nog wakker draaien met Verzels. Ik heb mij trouwens net aan de indruk optrekken dat de ST langzaam toch wel beetje gat maakt. Steeds een beetje meer gat maakt. God, wat er hier dan een fut, hè? Het is wel een genot. Had je erop zitten? Ja. Nou, net als jij en ik. Ja, ik snap het, maar voor de concurrentie is het minder. Nee, ja, absoluut. Nou, de situatie als een jonge Jasper Grote Pier. Mooi nou net draaien, hè, die jonge Jasper. En die Grote Pier komt dan natuurlijk Aasen weer op bak wordt weer om. Die jonge Jasper zult denk ik als ze de krek voorbij binnen de draai hier zetten. Want even om u te lezen, Sjoerd, de Grote Pier die leidt door stuurboord. Zodra de Grote Pier op een of andere manier uitwikkelt met voor de jonge Jasper, betekent dat voor de jonge Jasper dat ze net draaien maar, hè? Nou ja, de jonge Jasper de draai iemand te zetten, hè? Dus dan liggen ze op een gegeven moment net meer over een boeg. Dan is het een overstaggaande boot. En een overstaggaande boot die heeft 0 rechten. Zeker ten opzichte, dus een stuurboord liggend schip heeft meer rechten als een overstaggaande boot. Ja. En ik neem dat een overstaggaande boot omdat het zijn in de regels niet. Maar het is een oerstaggend schip. Hè? Ja, even voor de juiste feiten op een rijtje. Maar zij het oprijden.
Dat komt wat dichter bij me, hoor. Ja, Bliksem en de Grote Pier die wil meer. Die is hongerig, maar die wie is strikt hongerig. Juist wie is echt hongerig. En toen kostte dat toch nog even hun tweede plakje. Dus dit is maar Krekhuizen weer even de vraag: hoe hongerig ben je? Of hoe blij ben je met wat je hebt? Terwijl we zorgen dat de go hier ik nog achter de eerste man langs mut. En dan is het toch wel leuk dat we een cruiserak gaan hebben met alle hoeken in. Maar dat de bovenboeivolgorde nog hetzelfde is. Oftewel, we hadden mooi in ompraten. En we zijn weer rond z'n vierde. ST op 1. Jonge Jasper op 2. Grote Pier dus weer op 3. Is er maar op Fjouwer. Maar weer op Fjouwer. Die dan ik niks pakt? Nee. En de go op 4. Dat is... Ik scroei het op, maar ik zie het... Die kent er volgens mij daarop dat er achter ik net zo volle wisselingen zitten. Want dan hebben we de Oor uit Labora, de vorige boeien die wie dan Noah's naar de beurt. En dat zal ik zo wezen. Ik word net geloven, maar dat... Ik schroef hem gewoon op. En daarna hebben we de Redbad. Ik denk dat we die ook wel opschroeven kennen. Ik hoop net dat dit nou de hele tijd trok gaat. Want dan schroei ik van alles op wat net hoeft. Maar goed. We willen dus meestal informeren op een goede manier. Ja, ik denk toch dat ik haast je mouw vast uitdoog van mijn shirt. Ja? Dat is net op beeld, ja. Maar Streetber komt er nou net terug. Nee, zie lijkt nog steeds op de 8e plak, denk ik, hè? Ja. Ja, want ja, waarom zou dat verrooien, nou? Zo'n cruiserak. Streetber, precies hetzelfde nog. Of hij ze bij elkaar op praten? En is er ergens een vermoeden van? Nee. Dit is gewoon toeval. Maar als nou de jonge Jan ik nog om de boei komt. Als volgende. Wat ik net uitsluit trouwens. En dat de Raderhoek derde achteruit komt. Ja. En daarachter de deviatie, zodat ik nog kende? Ja. Ja. Nou, dan hebben we hier nog een prachtig cruiserak gehad met geweest. Er zijn weinig bijzondere veranderingen, maar het is wel een schitterende zielerij. Maar... Nou, dan geven we nog even vrolijk verder, Meuslijstje. Weinig. Ik wil eigenlijk wel zien of we die bingo kaart vol krijgen. Even zien, bij wie hebben we? Jonge Jan. Ja, die komt hier aan. Die door ik wel. Ik heb wegstrepen. En dan hier ik natuurlijk zijn krek de sterke jerken. Maar de cross ik voor de grap toch maar even terug. Want die moest dan een rondje draaien. Dan hebben we de deviatie. En ik denk dat we daarachter... De Raderhoek, hè? Ja, dat klopt ik. Deviatie klopt ik nog. Dan zou volgens mijn lijstje de vrouw Christina komen moeten. Maar, tromgeroffel. Nee, wat? Het binnen Makkemes. Onvoorstelbaar. Makkem. 2 plakjes pakt. En dan is dit een nadelig cruiserak voor de sterke jerken, want die heeft er ik net de wereld mee op zitten. Makkem dus. Dan krijgen we de sterke jerken. Dus aardig in de achterrijn. Dan de vrouw Christina. Dan de Emmanuel. En de Vrij Frisena toch weer achteraan. Daar zit toch ik wel wat patroon in. Hè? Die zak het eigenlijk in bij de wedstrijd elke keer. Die ben de staatsbest best heel aardig fut. Maar dan zak je toch gedurende de wedstrijd steeds wat meer door het veld heen. Sprutsen Agen toevallig voor het kampioenschap nog eventjes. Hij zei dat ik het met deze spullen inbloeien kan, dan is het hartstikke mooi. Maar mij eventueel de beoogde zelfformuleverroring ging ik nou die investering net wan. Dus hoop ik dat ik het met deze spullen niet bloei. Nou ja,
is hij goed recht. Maar hij liet het met een zegje, een DNF, een fietje en nou een laatste plakje. En toch op het laatste plakje de bloemen in het klassement tot nota. Ik heb dan nog wat spanning verwacht bij de Grutte Pier en de jonge Jasper. Nou ja, dat lijkt leuk bij elkaar. En daar zal het dorp Jester maar ik redelijk tussenin lezen, denk ik. Dus dat is dan toch Arsenal toch wel interessant. Ik denk dat het leukste duel is Arsenal om in de gaten te houden. Voor het eerste plak, met alle respect, die kunnen we nog mooi in beeld brengen. Daar gaat het net om, maar er zit een spanning in de wedstrijd net. En het is Arsenal de vraag. Kwartier, ik denk dat wij Arsenal het laatste rak misschien wel ingaan. Ja, zeker, want we krijgen Arsenal nog twee toetjes. Een heerlijk toetje op deze zonovergoten dag. Maar dan is het voor de sterke Jerk nog een rak alles of niets en zien dat je naar wat naar voren komt. En is het voorin inderdaad met Jester maar en Grutte Pier de vraag, waar ben je blij mee en wat doe je nog aan? Want er leidt bijvoorbeeld de Go ik net ontzettend via wij. Nee. Nou ja. Juster de Grutte Pier ik een aanvalslag in het laatste rak wat ze uiteindelijk van 12 naar 3 bracht. Nou ja, zolang dat de vrouwen Jantje Zielbloed dat Cecile is dat ene punt vechtje en hem verliezen misschien net de juiste toeweging, maar dat is wat mij is aan boord mooi met elkaar praten. Maar de puntjes gaan wel tellen en elk puntje is er één. Je hebt prachtig in beeld de strijd om de plak 2. Het oplijnen van Grutte Pier in ieder geval aan de bakbootskant, dus die zal de binnenkant boei daar hebben. Ja, nou heeft de jonge Jasper eventueel wel wat een betere hoek naar die boei. Dus dat ze nou een beetje opsturen, kijk wat meer op gang zetten kennen, zullen ze er misschien nog verdeel komen kennen, maar dan moet alles goed gaan. Dan moet alles goed gaan en ik ben een beetje bang dat ik wat les heb van Jester Maar. Maar als dit zo is juist. Ze krijgen het winstje er van langs, klopt. En dat zou voor hun een hele goede actie wezen, want dan leidt het aan deze kant van de camerapositie inderdaad toch wat voorlijker dan ik dacht. Zullen ze nou wat omheen sturen? Ze klauwen om die loerte erin te houden. Jouwt ik aan dat het dus weer een schrale hoek is die zielekest. En dat er naast de voorkeur voor die linkerboei ik wil duidelijk uitlezen is. Op een gegeven moment kerst ik me beter uit hè dan. Ja, zeker. In dit geval hier het misschien beter west om voordat ze dan begint met opsturen dan de Fokkeloet en maar uit de heli. Aan de andere kant, ze kennen maar deze windkracht nog wel hanteren. Dus Asen had ze haast op lijn van de Grutte Pier binnen, dan zullen ze dan vallen, hij haast weer plat voor de wien, ja, en dan kunnen ze hem gecontroleerd eruit heli. Dus met deze wien is het makkelijker, met huurdere wien is het moeilijker om hem te plak te houden? Ja, zeker. Hè. Er komt natuurlijk die fokken die worden hartstikke bol op het moment dat ze de 4 naar voren zetten. Dan gaat die loert wordt die hartstikke 4 omheen. En als het hem eruit helst, dan het eerste aan wonnen wel, maar daarna klapt die fok om en dan komt de wien van de andere kant erin. En dan kan je er maar op denken. Ja, dan gaat er wel eens hier naar boord. Wat even voor de beeldvorming, mijn dikke Bries. Dus die is er mijn man of jou erop te hingen om hem überhaupt naar beneden te houden. Want alles wordt natuurlijk omheen. Dus dat is al een ding. Op het moment dat je hem eruit haalt, je moest zwaait er ik nog het hele dek in. Dus dan moet je op die het bij fut wijzen. Het is altijd wel even een iets wat risicovolle onderneming. Zeker. Trouwens, ik ben redelijk dicht op de ton uitkomen. Dan zoek hem toch iets rommer onder helje willen, denk ik. Om een mooiere hoek te maken. Maar goed, het is, als ze hem nou fut oplijnen kennen, dat heen en de wind. En dat moet dit schip dan kennen. Hij zit er toch een keurige ronding uit hellen. Ja. Terwijl Jester maar de andere kant op gaat. Leeds gaat ze met de Go, dus die zou als laatste in het groepje dit ik dwang kennen. Dan is het nieuwsgierig wat de Grietje Obers doet. Die het hele tijd de rechterkant pakt. En die gaat nou ik voor de linker. Terwijl ik nog geen toeter op een schat heb, dus ik... Nee, maar die hier pas ik vrij let. Dus dan geven we er vooralsnog even van u dat het nog gewoon een cruiserak is zonder finish. Tenzij er nog een geluidssignaal bij komt haasten.
Maar dat Jerry hem uiteraard van is. Hier de Grietjobers. Leuke jonge ploeg. Terwijl je niet ik weer in de aankwam. Vliegen hier keurig handhaafd. Maar hongerig als ze binnen. Ik ambitieus naar meer. Zie het ik gewoon leuk in de middenmoot. Of nou ja, middenmoot. Mijn 4, een zoon en het zien doe je gewoon hartstikke leuk mee. Zeker dat je nou weer een plakje of jou 4 willen kennen. Dan doet het gewoon goed. Ja. Zitten 30 jaar maar de street bij onderbakboordskant van het Kruisrak Assen. Ik denk dat er nou minder skippen binnen die hun volkjes zullen. Dat die spreiding in het Vaderwiense rak een beetje grutter is worden. Volgens mij krijg ik nog zeggen dat de Pier in ieder geval uit dat lijntje wij hoe start doen is. Ja, en volgens mij is zijn voorganger Futtendaleks mooi. Dat betekent dat de hele club op dit moment weer de hele eerste club op bakboord vaart. En dan hebben we Jester Maar dus als eerste om de rugterboei Haan. En de rest volgt vanuit de linkerboei. Maar wat meer richten uit die orenhoeken wij. Hier de jonge Jan. Die het rondje draaide juster. Maar dat grote schrik uit het beeld wij zielden. Ja. Maar dat mysterie is oplost, hè? Zeker, ja. Die hadden paard naar de protestkamer Foen. Maar daar helaas de street verlen van de vrouw Christina. Ja, mooi hoe het zich verdeelt. Hier de Raderhoek. Simon Kalsbeek. Zielt ik gewoon heel keurig mee. Mijn zoon een 11 en een fjouwer. Tot nu toe ik gewoon zoon in het klassement en hartstikke netjes. Die jonge Jan, die trodde wien. Hier trodde wien. Zullen we helemaal bovenin je beeld. Daar een stipje. De ST al zielen. Die is toch wel een heel eind fut. Wie ik een heel eind fut. Maar is ik een heel eind fut. En nou dan een snelheidsverschil in de joggen. Maar dan heeft het haast snelheidsverschil van een knoop. Dat is best fors. Ja, dat is best fors. Sterker nog, dat is vrij fors. Ja. Maar het snelheidsverschil tussen Jester Maar en de Grote Pier en de jonge Jasper, die is al wel redelijk geliekt. Dus dan is de Assen maar kijken even welke hoek wat doet en hoe je daaruit komt. Zo weer onder in beeld een ronding van een sterke Jerkensjogger die ik net helemaal volgens plan is, denk ik. Nee. Waarom je daar zo 4 tros zit, is mij even de vraag. En het is de vrouw Christina die dan weer kijkt om naar de Orenboeita te gaan. Zit er ik net het meest logisch uit. Maar misschien zijn dingen die wij net zullen. Wat heel goed kan, want wij zijn net vol, hè? Nee. We hebben schermen en een liets raampje naar buiten. Ja, richting Sleert. Richting Sleert, dus iedereen die nou alvast de kroeg in gaat, wij hebben hem in de gaten. Door de tent maar vast hier. De eerste maand liep het hem wat beter te krijgen, Sjoerd, links. Ja, en dat is nou net echt wat je per se wil had je daar zitten. Nee. Nee, dat is... Als je dan die hoek in dan wil je heel graag dat hij op het einde daar... Ik echt minder wil dat je die... Nou, het kan nog, hè. Maar op de andere kant goed, hè. Maar we zijn pas hier maar die Grietje Obers en de street, dat hij op een gegeven moment draaien moest voor de girl. Zeggen we nou dat zeggen we nou dat ze daar helemaal geen les meer hebben van die girl, omdat ze hem zo goed hebben. Ja. Je hebt het gevecht om de achterste plakken en je hebt het gevecht om de eerste plakken. En dan zul je dus helemaal rug in beeld die Grote Pier. Die Samar is nummer 12 is ik ken. En het verschil met de sterke Jerkens, het is ik ST. Maar de vrouwen Jantje. Ah, die jonge Jasper zit net 4 bij u te buurt. Hier aan boord bij die jonge Jan. Dan liek het de vrouwen Jantje met aardig rond bezield te hebben. Dus die skifting naar rugs is toch wel extremer dan iedereen toch heeft.
Dat is voor de jonge Jasper en de Grutte Pier net zo heel erg in het midden, omdat die gewoon alles nog wel mooi opvangen kennen. Maar voor Jester Maar wil het even zo goed nog wel uitdagend om daarnaast een positief bij te komen. Maar goed, dat kan inderdaad op het laatste stukje kan wel nog wel verrooien. Daarom is het in dat opzicht ik helemaal net raar om hem maximaal trots te zetten. Maar dan moet je wel hopen dat het je kant nog wat opgeeft. Hoop is altijd wel wat lastig, hè? In ziel. Hoop is uitstelde teleurstelling, hè? Ja. Herkenbaar. Prachtig beeld. Just ik helemaal aan de achterkant van de maat dat er de orenklassen zo weer aan het inzullen binnen. Iets wat ongebruikelijk. Normaal sprutsen ben wij na deze wedstrijd met je nou een kleer, maar we benutten de rijen weer maximaal. Just de macht en het grote skip van de ST. Liedsknikje bescoord. Volgas naar die boeita. Ja, maar dan is toch de rest, denk ik, wat een beetje dichterbij kwam is voor deze wienshift. De wienskies jouwt ik heel duidelijk aan bij de ST dat de wimpels zowat heel wien op het skip stiert. Dus die ben daar echt wel wat uiteindelijk wat de vierde hoek in komt. Nou kan dat met zijn voorsprong kan dat leiden. Ja, dan ben je, je moet het nooit zien. Je moet het net continu doen. Hier de schipper Jilles Banstra die ik als even shot van hoe liep het. En hier linksboven zien we de Grietje Obers en de Ora et Labora, maar daarachter de Redbad. En dit groep wat van rugs komt, maar de Grutte Pier, het Jester Maar, de jonge Jasper en de Streetber. Dus komen die weer daar machinale voordeel, want dan het de Grietje Obers toch wat plakken verleen met deze slag. Ja, de go-line natuurlijk. Hier hebben we de Grutte Pier die achter de jonge Jasper deel gaat nog steeds. En krijgen we weer hetzelfde als ze pas. Dit hier kent jij de Mutten, deze draaiding. Nee. We hebben het krijg ik al even nog hierin, kom je dus in dezelfde situatie weer waarom. Daar zit de Jester Maar en de Streetber nog boven. Dus Westodien shirt al haast uithidden. Oh, zo het dan toch. Zo het dan toch gebeuren. Groepen die toch echt wat naar voren. Ja. Zo weer het hichteverschil van de jonge Jasper en de Grutte Pier. Ja, de jonge Jasper krijgt er nooit in. Ja. Ja, hebben we de Jester Maar dus. Dat meet ik hichten, hey, dat dan maar weer even. Dan komen daar inderdaad links in beeld de Go en de Ora et Labora aan. De Grietje Obers die lei zo krijgt 4. Ja, ben ik een heel aan hoe die boei in de schild. Die hebben aardig mee te smakken. Ik kan toch weer even schroeven, Sjoerd. Ja. Oh? De ST. Ja, dat klopt. Dan hebben we de JJ. Van Jaap Jongsma. Onderaan. Is dat zij? Ja. Het zou dan nog wat leuk bij dat Jens Jongsma op de jonge Jasper met de JJ. Ja. Nou, dan hebben we Gerard Pietersma. Ik ga juist eens zien wat nu doorging qua shirts danken. Je weet het net. Dat vrouw ik je maar komt. Maar Gerard Pietersma, GP op 3. Tot nu toe zoals in mijn webval is het lijstje. En wat maakt het over van EA? Dat is die liet ik gewoon als Jester Martin. Er komen nog 5 keer achteraan. Ik weet hoe dat speeltje giet. Jester Maar op Fjouwer. Ja. En toch de Grietje Obers nog op 4. En ken de Streetber dan tussen de Grietje Obers en de Ora et Labora toch? Dat denk ik wel. Ik denk die is dat ze er toch in hoeven, maar derde draai zetten kennen. Hier fut ik weer de gijp van de Grutte Pier. Die fut werd voorsorteerd op de linkerboei. En dat vraag is even of Jester Maar dat ik doet. Ja, en hoe voller om te het strieberen. Zet de draai in, maar dit is link. Ja. Sterker nog. Dit ken het. Dit is te let. De gang voor de Ora et Labora. Ja, of ken het krek. Dan moet er nou gang zetten. Ja, het moet net letter.
Ja, de streamer protest en de umpire leidt erachter. Wat gaat er gebeuren? Ik ben van mening dat als iets zich gewoon trots hield, wie dat er hem net raken hier. Ik weet net hoe stoot is in aansjost, maar hij is van koers verloren, maar wie dat noodzakelijk is, lijkt mij gewoon aan een kant tussen te zitten. Ik weet het net. En ik heb echt net zien wat de umpire dient heeft. Nou, ik zeg een tom omheen, na het fluitje, ik zeg een tom omheen aan boord van de streamer. Dus, ja, wist dat zeker? Nou, ik zeg tommen. Of het zijn mooi cruiserak, dat ken ik. Maar het fluitje van de umpire gong en de tomme gong omheen bij de streamer. En twee dingen betekenen of oké, tom omheen, we draaien een rondje. Of hij had hem kwijtscholden en tom omheen van de juiste maar ik beslissing. wil wel even zien wat er nou gebeurt, want Ora uit Labora die zielt een beduidend horen koers als de streeper. Oh, ik neem verder met mijn lijstje. Oh ja, sorry. De Redbad. En ik het makkelijk meer een mooi stukje naar voren komen te wijzen. Een stukje naar voren komen te wijzen. Dat is ik krijg geen prijs voor. Maar u snapt wat wij bedoelen. De Raderhoek. Dan Makkum. Die wedstrijdplakjes pakt het. Dan de jonge Jan. Strieber ziet volgens Trek en Trace ook gewoon de baan terug zoet. Ja, dus dan heeft de umpire oordeelt geen overtreding constateren. Zou dat dan voor de shirts komen? Dat denk ik. Nee, de jonge Jan hebben Jimte Koopmans. Vriend van de show. Van de show. Maar de deviatie die stiet de hele tijd nog op hetzelfde plakje. Iedereen varieert in de drak een beetje, maar Jimte bloeit consolideren op zijn plakje. Dan de sterke Jerke. Die een plakje pakt. Makkum is een luchtdueltje maar de Raderhoek. Dan heb ik toch de indruk dat je dat met de Raderhoek net zo heel erg wollen. Siem is ik altijd wel... Siem Kalsbeek is ik altijd wel duidelijk in zijn verhaal. Dus die zullen het net samen gebeuren laten, denk ik. Achter de sterke Jerke, de Emanuel. Terwijl ik zorg dat Makkum hem inderdaad achter de Raderhoek vallen liet nou. Zal ik wat tegen, dan ben ik krijg 4 of 6 plakjes naar voren geschoten. Dan zullen we het op deze manier net dan een keer vetje aan. En is de sterke Jerke dan even wat naar voren schoot of net? 1 plakje zo. Oké. Ja. Het schiet er niet echt op, maar je moet daar eens beginnen. Het nadeel van je moet daar eens beginnen is dat het aas eindigt. Ja. Dus Vrije Frisena het een plakje pakt. En dan sluit de vrouw Christina de rij. En die hier ik al 29 punten, Luc Elzinga. Dus die helaas denk ik. En de peerpotjes wat meer in de voorrij komen moeten. Wil het erin bloeien. Voor Sietse Broersma, dus ook een goede dag, hè? Ja, dat is een goede dag. Sietse leidt met de Ora uit Labora nou krijg ik wel 1 plakje uitzakken. Ziet ook wel gewoon een plakje. Ziet ook wel mooi lang bij mij in de A-klasse. Ja. Ontwijkt het dan elke keer weer. Ja, een kat met 9 levens. Dus dat is ook een kwaliteit. Nou, ja, dat is voor hem natuurlijk hetzelfde waar we zijn de eerste dagen
bij Jimte Koopmans. Ja, had je een 8 en een 7, dat ben in de strijd onderin. Ja, dat is hartstikke een winning. Ja. En dan hebben we het hele veld weer voor de wien. En alles weer hoe stuurboord, hè? Wel, ja, klopt. Wel vrouw Christina. Dan moet toch horen alle vrouwen. Hè? Vrouw Christina onderin om een boei giet de vrouw, orenvrouw Jantje. Alweer de terug. Door de gate. En dan kan ik me net aan de indruk onttrekken dat het tijdstechnisch inderdaad bevestigd wordt dat de finish er in lijkt. Dus nog één keer vol gaat ze voor. En dan kan Jilles Bansram opmaatje voor het afvuren van het kanon. En wat waren Steven en ik weer vregelest? Je moet vanmorgen het verhaal hebben. Wat vind je er zo mooi aan het kanon? Wat zijn bieding is, maar kanon. Ja, net natuurlijk 5 jaar op rij het kanon uitzitten mochten. Ja. En wat ben je daar nou verantwoord op aan zeggen? Ja. Maar net alleen nog het kanon uitzitten, maar het kanon in het klassement ook uitzitten naast. Ja. Drie eerste plakjes in zijn 4 wedstrijden. Is je concurrent die een dikke krijgt nou. Pieter Jilles, die zal net bij de top 8 komen, liek het mij. In deze race. Nee, ja, we met de kooi te lof komen. Maar dat verwacht ik net. Nou ben we 4 dagen onderwijs. Ja. En we hebben gewoon... Deze uitspraak hebben we gewoon helemaal in de band diend. Net met jij, hebben we omheen praten. Nee, ik heb er een weddenschap. Daar is 4 minuten nieuw in de buurt West bij Harmen Brouwer. En het is mis. Nou ja, ik heb er een weddenschap op. En het levert me aardig wat op. Dus het kan best wijzen dat het nog een keer herhaalt. Oh, nou ja, als we dat dan even delen, dan hebben we het nergens meer. Ja, eerlijk zullen we alles delen, Sjoerd. Komt goed. Wil jij Rick een fluitje? Ja, dat zal zijn vlag C wezen die daar in de gate toont wordt. C van Cornelis. Ja, maar de groene vlag. Wat betekent? Dat de baan naar stuurbord is gegaan. Wat wie Rick joggen? Is dat de Gruttepier. Hier de jongen Jasper pakt. Twee vlakken. Die zet die binnenkant boei op de juiste manier benutten. Ja. En Jester maar lieke terk, een stukje achter de lissen. Dus dan doet de Gruttepier hier ik goede zaken. Nou is natuurlijk de vraag, hier zullen we inderdaad vlag C en de groene vlag. Vanuit een rubberbootje midden in de gate, zodat iedereen het aan elke kant jerken en schenken. Jester maar die nou helemaal links in beeld ik opdraait naar de tonnen. Dus dan hebben we een onderboeironding met de ST op 1, 4 op 1, Gruttepier op 2, jonge Jasper op 3 en Dwarp Jester maar op 4. Het zal op de stuurboordkant van de baan denk ik net heel druk worden. Nee. Nee, dat liep het mij net. Ik ga ja een grietje open in de strieper in de gate. Ja, en dan leidt Net jij nou in blauw? de streetbreak gewoon weer op een keurig plakje. Op 4e plak. Ja. Wat, Size 5-4-4. Zo dat wezen. Nou ja, de rest de uitslagen zielt wat ze er af en toe tussen hebben. Uitgezonderd vrouwen Jantje en dan de Gruttepier nog. Die had een Jochen als minste. Ja, dan sluit je gewoon mooi aan. Maar dan had je echt aspiraties, hey, ik eens even een... ja, met er eens even een dik vet podium erbij. Maar een man doet het keurig. Zit er elke keer mooi bij. Helemaal niks mee. Hier is de Oorraad Labora, ziet zijn Broersma. Het mooi gatsje achter hem, dus die zal hier gewoon blij mee wezen. Ken haast niet anders. Hier de jonge Jan die toch nog een keer een bakboord gijpt. Zult hij dan die orenboei pakken? Dat hoop je ergens voor hun, want dan nou weer een keer haast helemaal naar die oren bakboordboei in. Sterke Jerke die gijpt erg. Ja, dus die select mooi gaan. Dan komt dat nog wel
enigszins begrijpen omdat je dan niks te verliezen hebt. Ah, dus zit de makkermus, die grijpen ek. Ja, dus ik heb dan nog een clubje naar rug saast. Dat ik hier op de koopman zie west, dan hier ik nou links ook om. Ja. Mooi de vrijheid in. Ik weet er. Loert het eruit. Ja, en nou komen we in een momentje dat dat aardig regent, hè, die loert eruit. Ja, en dit wat ik even een dat is het niet zo. keurige boothandeling. Terwijl sterke Jerken nog weer een keer de andere kant op kijkt. Want ik die boei op deze manier in het heljen. Of stekt hij nog helemaal naar links? Ja, want het is... De jonge Jan natuurlijk helemaal als binnenst. Ja. Ze grijpen weer waarom. Ja. En dan moeten ze hem bij de makkermus, maar ze er net tussen, lijkt het mij. Hier bij die jonge Jan zoet zeil haast naar de andere kant. Maar hij is hem toch weer op de goede kant opvangen. Die giet hier om een stuurboordboei. Makkem die dan erachteraan giet en de sterke Jerken die dan toch denkt, jongens, een vriendelijke groeten. De heu. Ga ik toch de andere kant weer even op. En dan is zijn boeironding van Makkem. Ik wil weer een hele hoop kosten, hè, dit. Ja. Hij krijgt 4 of 6 plakjes pak, maar dan ga je... liekt het een kant op die net altijd voordelig is. En je hebt net een hele deftige boeironding. En hier kennen we, wat we pas aan de orenkant hier en dat de skip met kruisrakkets in de geul komen, hebben we dat aan de rechterkant natuurlijk echt. De vaargeul die naar balk rint. Want die beide geulen erin in een soort vee, hè? Ja, precies. En daar tussen zielen we. En als Sto krijgt wat via de trok is, dat is die voorganger bij die geul. Dus ik kerst die een stuurboordslag krijgt wat langer maatje, dan komt het automatisch echt wat heger uit in de volgende slag. Ja. Zo weer links in beeld vrouw Jantje. Daarachter de Brudde Pier die zijn plakje op 2 consolideert. Maar deze man die hij gewoon vanuit de start de regie in hand pakt. Net het moment, ik maar in enige twijfel of verwarring brengen kent. En gas erop. En gas erop. Nou jongen, dan pak je 3 overwinningen die 4 dagen. Dan zit er weinig twijfel bij. Ja. Je de Grudde Pier heel mooi in beeld, maar Jester maar daaronder. En als het goed is, de jonge Jasper daarachter. Daar komen ze al. De jonge Jasper pikt hem wel aardig hegel. Maar draait wel weer om. Want het is de Grietje Obers die een I4 sealed is. En ja, die pikt hem wel op. Ja, ja. Die pikt hem echt hegel op. En vormt die dan misschien nog een bedreiging van Jester Maar, want dan zou het gewoon best zo'n puntje verhaal willen kennen. Dat Jester Maar misschien nog ietsje kwijt jouwt. Hier de man van de ST en vooral je. Met 3 man aan de vak. Dikke bries erin. Of jou hoor. Ja hoor, ja, zit nog hier achter met Boldeke. Nou, onbedreigd. Onbedreigd. Terwijl boven in beeld zullen dat Jester Maar hem toch voor de go nog draaien kan. Maar die... daar heeft Jester Maar in ieder geval niks mee won. Nee. Schade hersteld. De ST naar klapke meidje mut. Ik hoop dat ze het weten. Oké, oorloeren hartstikke leuk zielen, maar super sneu wijzen. Heer en meester. Ja, het is wel indrukwekkend, hè? 3 keer 4 dagen. Ja, dan kennen de handjes voor op elkaar. Ja, dat zullen ze zelf ook leuk, want ik. Dat doet van de adviseur Wietse doet de ontspanning voor Rauw met mijn commentaar aan, doet hem toch goed. Ja, wij zijn een goede therapie dat voor. Hij kent een mooie MSN. Nou ja, het helpt echt, denk ik. Ik heb wel een bepaald beeld bij de eerste wedstrijd. Ja.
Klap op het dek. Kom eens aan. Maar, hier heb ik geen schot. Hier heb ik geen schot. Wat is de beleven, Sjoerd? Nou moet dat futten dadelijk nog niks te betekenen. Nee, maar rustig ademhalen doe je er net van. Nee. Nou gaat er een boordje. Nee, ta. Weet ik wel benijd wat we daar... Wat we daar te jaren krijgen. Altijd van mij luisteren kennen, dat weet ik net. Het is toch wel heel apart, hè? Ja, maar we zullen ze nog net echt juichen. Ik heb wel een goede vlog van Skipper Jilles. Die ze dan te betiert werd, maar dat... Maar dan zoek je ze toch. Dan zoek je toch sissen dat ze... Dat zie je eruit pikken. Tenminste, dat ben wij altijd wel wend. Nou ja, omdat dat in je... Krijgen we dan hier de hele bijzondere gekke situatie dat wij hier de grote pierazen op in krijgen. Wat een bizar einde. Ja, dat is een domper. De man als een raket zielt. Niks aan de hand. En zo dan aan boord van de grote pier. Ja, die hebben natuurlijk een keer dat er geen schot is. Want dat schot op mis je net. Nuven. Heel nuven. Ja, ik ben een zuur een beetje... Ja, ik zou dat het wat doet. Ja. Spontaan, hè? Ja. Maar we moeten wel verder zoet. Ja. Want dan hebben we, als het goed is, en dat hoop ik voor u, dan hebben we nou als het goed is de nummer 1. Ja. Nou. Daar heb je wel een schot. Dus was jullie gaat toch te betiert beweest, denk ik. Ja, we krijgen heel mooi de hele tijd dat het klassement dat er een dreun nu deelt, maar hij krijgt hem nou bekend dus. Ja, hij komt even als een boemerang weer om. En dan komt de grote pier op een 12 en een Jochen, een treien en een Ian. Oh, bliksem. Dus die doet het fantastisch. We hebben die jonge Jasper. Die gaat dan naar 12. Die gaat naar 12. Het is toch een apart gevoel. Want, hier lullen je de hele wedstrijd door iemand die 4 aan kop zielt. En eigenlijk alles doet. Het vrouwtje krijgt het ik geloof ik in de gaten. Ik denk Jester maar dus naar het rijden. Het rijden. Klim ik weer wat in het klassement dan. Ja, het is toch wat een anticlimax. Ja. Maar goed, jij hebt ik met speeltje. Met degene met zo min mogelijk fouten die wint. Redden wat dan? Hier de goocheling ik. En de wat dan vraag en dan de ST is te betiert. Dan zou die man naar Draugen wijzen bij Jester maar denk ik. Nou, ja, we hebben dan de eerste treien nou binnen. Los van de vrouwen Jantje. Maar dat brengt dus eerst even naar Maaike voor op het schip. En ik ben benieuwd hoe je me net joggen. Scootje de Grutte Pier wint de A-klasse. Mooi skipper Tim Roosgeurius en zijn bemanning. Ja, ik wil gong hij net als eerste oer die finish. Dat wie de vrouwen Jantje. Maar daar waard net oudskeppen. En dus wint de Grutte Pier. Johan van der Meulen en Liewe de Jong, welkom. Leuk dat je er weer bent. Dit weer even een verrassing voor u, Johan. Ja, het voelde dus ik een beetje. We staan even te praten. We hebben het schot mist omdat we te bot ontkletsen weer. Maar nee, geen schot. Dus waarschijnlijk bij de start verkeerd zitten. Ja, want er weer nogal wat starten. Er weer 2 valse starten. Of ze moesten al gele waarom erop. Toen wint er ook wel wat kleer. Maar de wedstrijdcommissie die zijn, we hijsen de zwarte vlaggen erin. Wat betekent dat, Johan? Nou, dat betekent dat als je te betiet hoe de lijn bent. Eigenlijk binnen de draaihoek tussen de boppentonnen en de 2 starttonnen. Als het te betiet is, een minuut voor de start, dan krijg je een DSQ, dan kies naar huis. Ja, en daar hier Jimte Koopmans, die hier daar wel een beetje in de lokje bij die start van hem. Want die wie net helemaal goed, maar hij hoorde net we hebben om nooit zijn volgskip, hij mocht nog meedoen. Want hoe koer dat?
Nou, dat was inderdaad een hele bijzondere situatie. Ze winnen eigenlijk te gauw bij de lijn ten rechte van het startschip. En er zit een beetje rond tussen die starttonne die bij het startschip leidt en het startschip zelf. Daar ben ze tussen troglieren. En die draaihoek die de krek zei, ja, daar komt dan krek net in. Vermoed ik, hoop ik voor hun. Ze zijn net finish, dus we weten het net zeker. Maar het lijkt er heel bot op dat zij... om het startschip heen koeren ja, om en opnieuw starten. Ja, wel achter ons sluiten natuurlijk. Ja. Maar we moeten straks nog even zien dat zij een Scott krijgen. We weten het net. Maar... Ja, en hij blokkeerde daarmee het zicht ik een beetje voor de wedstrijdcommissie om te zien wat vals is. Ja, dat zoest haast wel steeds inderdaad. Maar blijkbaar hebben ze genoeg zien kent. En de vrouw Jantje daar wel een beetje het slachtoffer van worden. Of een beetje behoorlijk. Behoorlijk. Wat denk je dat er een behoorlijk gebeurt? Want ze had net trouw gewoon, denk ik, of wel? Nee, hoe zie je net trouw? Nee. En ze hebben ben oppermachtig in deze klasse. Ze zullen naar de eerste plak en nemen een hele grote voorsprong. Nee, ik verwacht net dat ze dit trouw gewoon heen. Want dan bloei je net zo trots. Nee, dan bloei je net zo trots. En ze lijn 4 voorop. Dit is een verrassing misschien ik wil voor haar. En ik voor de Grutte Pier. En misschien wel voor vrouwtje Ozinga die als tweede door de finish kwam. Want die had echt een mooie wedstrijd zield. Ja, fantastisch. Je ziet er foto bij. En ze hier de wind draaide steeds een beetje. En wilst de vrouw Jantje de tonnen steeds wat oorzielde. Maar die overmacht onsnelheid dat wil best wel handelijk koer. Had de jonge Jasper, die is steeds heel skraal op start gang. Dat pakte steeds goed uit. En die wind die steeds een beetje meer naar het westen roepte. En die wist dan mooi de plak te behouden. Ja. Liewe, ging ik even naar Dijta, want dat is de wedstrijd ik volgen. Ja. De sterke Jerke, die hier de tweede tonronding boppen on rekken die de boei. Nou, juist er hier ze nog een eerste plakje. Wat vond je van hun wedstrijd, Juwet? Nou, zat ik het beschinkel hier de man klauwen om naar voren te komen. En misschien is dat wel een beetje de wet van Murphy. Op een gegeven moment is de start moet je leren. En dan kom je bij een boei en dan rijd je een boei. En je moet nog eens een rondje draaien. En het is natuurlijk waar. Zeilmakers de turen van maken. Hè? Dus de meeste skippers kunnen prima, maar het waar uit de futten. Dan is het gewoon heel lastig om naar voren te komen. Ja. Ik denk dat een probleem wordt een beetje weer. Ja, en als we zeggen naar het scootje het Dwarp Jestemar, die in echt een mooie wedstrijd. Ja. Wat vonden ze van die wedstrijd van hun? Nou, op zich, wat ik denk dat ze heel degelijk voorin ontstreden werden. En dat ze steeds weer proberen om naar voren te komen. Dat ze eigenlijk steeds vrouwtje Meijer onder bedriegen werden. Wie er een goede aanval mogelijk? Nou, dat denk ik wel. Maar ja, het vrouwtje, als zij voorin is, had hij het voorlezenschip en natuurlijk in houders hand. En die kan het plakje verdedigen. Dus dan kun je het snelste schip wel hebben. Maar het is heel moeilijk om daar omheen te komen. Maar ja, we weten hoe het Geel is. Die gaat altijd tot het gaatje. Die zal altijd ongevallen blijven. Ja, inderdaad. Dat zullen zeker proberen. En hij had ik nog wat 2 mindere wedstrijden hoor. Dus hij moet er nou ook wel bij komen om in die kop te blijven. Ja. Dat is nou een chance. Wat voor Johan en mij ik naïve is dat de vrouw Jansje krijgt de oudsketten is. Maar van tevoren dacht ik, want ik ben een krijg bij mijn eigen bootje wat met veel in het draait, denk ik nou, die zetten een mooie reekstel. Ja. Maar die hebben nou ook een min niet te pakken. En Pieter Jelle zet Joorts in min te pakken. Nou, ik geloof dat Jester maar ik al een paar keer. Zie je de nevens mij, ja. zie je de plakje erbij? Dus ja, of het positief benaderen, het kampioenschap blijft weer helemaal liepen. Zo hebben we het ook bij. Ja, precies. Geven we nog gauw even naar het ware, Johan, want het is de inhaalwedstrijd. De wien is al wat onlutsen. Hoe zit het eigenlijk ervoor bij de inhaalwedstrijd? Nou, het wie even wat wisselend, de voorspellingen van de media. Maar wat ik nou krijg begreep, is dat ik Jan Jonkman toch, ik zei, meestal tinker om. Want tussen Seis en Zoon kon je wel eens mal gaan kennen. Dan komt er een heel soort buiigheid van oude Greens en die kant nu. Nou, wat van Greens komt, dat is nou nooit goed. Maar even los daarvan nemen, er komt Hudde Wien hoor. Dus, ja, en Jong misschien mogelijk nog een tonger in die buien. Hè? Ja, dat is heel goed mogelijk bij. Dus we gaan gauw naar die wedstrijd van de B en de C. Het wordt een innerloop, outerloop. Lees het nog even kwart uit en dan kunnen wij naar de wedstrijd daar. Ja, de B-klasse die start als eerste, die gaat naar de boppeton. En die scoot dan een stukje op, naar rechts of naar links, weet ik even net. Maar die zielt dan parallel aan de C-klasse, die daarna start en die bloedt dan in de baan zielen in starten. Dus 2 klassen zielen naast elkaar
Zodat we 2 klassen tegelijk zielen kunnen zonder dat ze elkaar in het paard zitten. Nou, super. Je hebt zelf verslag van de B-klasse, de inhaalwedstrijd dus. Van Hielpen, die wordt no-sealed op het Slettemar. En ik ben benieuwd, altijd een mooie wedstrijd wordt, dat wordt het Grif. En Joen vanzelfs lekker het feesting, want morgen dan hebben wij een restdag. IFKS TV wordt mij mogelijk maken door hoofdsponsor Dauma Staal en Fischer Edelstaal en door ondersteunende partners en sponsoren. Maak je die kleer voor het grootste zielevenement van het jaar. Van 1 tot en met 8 augustus brengen wij het Scootseziel dichtbij. 64 scootjes, 4 klassen, in 6 verschillende plakken, 28 wedstrijden. Maak je het mooi, van de kant, het wetter of weerstek best. Feel de street, de passie en de emotie. Dit is de IFKS. Geef voor alle info naar ifks.frl en onze social media. In de haven van Harlingen, waar zwaar werk de routine is. Al 20 jaar staat KTF klaar voor hijswerk en transport dat niet vanzelf gaat. Van bruggen tot windmolens. Van scheepskasco's tot superjachten. Kranen tot 500 ton. Speciaal transport door heel Europa. KTF Harlingen, waar kracht en vakmanschap samenkomen. FOV. Jouw leverancier in kwaliteitsverf, coatings, non-paint en elektrisch gereedschap. We helpen bij de keuze van het juiste verfsysteem en we maken scherpe calculaties. Met meer dan 10.000 producten op voorraad kunnen we altijd snel leveren. FOV, professionele verfoplossingen. Voor elk project. Plannen om buiten in te richten? Kom naar Hegel Buiten, de buiteninrichters. De mooiste materialen, het beste advies en de juiste vakman. Hegel Buiten, de buiteninrichters in Hommets. Wij maken buiten mooi. Slaapschepen groeit. En daarom zijn we op zoek naar nieuwe collega's die met ons mee willen bouwen aan bijzondere projecten op en rond het water. Binnen onze organisatie hebben we verschillende vacatures. Van techniek en projectmanagement tot financiën en planning. Ben jij op zoek naar een nieuwe uitdaging waarin je jezelf kan ontwikkelen? Solliciteer en groei met ons mee. Als je je bijl nooit slijpt, word je een oude man met een botte bijl. Als het te laat is, slijpt iemand hem voor je. Dan ontdek je hoeveel sneller het al die tijd had gekund. En dan doe je de verloren jaren inhalen. Wees geen botte bijl. Slijp je digitale gereedschap. Studio1.nl. Slimme water- en funderingswerken. Daar ligt de kracht van Stienstra en Van der Wal. Met vakmanschap en toewijding bouwen we op en rond het water. Van steigers en damwanden, bruggen en tijdelijke voorzieningen. Wij houden van een uitdaging en denken in oplossingen. Dit heeft geleid tot onze eigen innovaties. Onder andere op het gebied van ankers, trillingsvrij aanbrengen van damwanden, funderingen en onderwaterverankering. Specialist in water- en funderingswerken. Vandaag
en morgen. IFKS TV wordt mij mogelijk maken door hoofdsponsor Dauma Staal en Fischer Edelstaal en door ondersteunende partners en sponsoren. Goedemiddag, meisjes. We gaan associëren door de inhaalwedstrijd van de B- en de C-klasse. Naast me zit Johan van der Mullen, oudskipper van de Engeliner Smeltenkop. Die altijd in de Lietse A mooi in het. Mijn naam is Luwe de Jong. Ik heb op de Roos van Deken, maar op de Grietje ook. Dus steward in de B-klasse en in de A-klasse. En wij zijn hier vanmiddag verschillend van commentaar van de B-klasse. Maar zo nu en dan komt ik de track and trace van de C-klasse even te vastzien. Maar wij beperken uw verhaal alleen over de B-klasse. Nou Johan, wat denk je ervan? Ja, nou, en die B- en die C-klasse die kan tuggelijk zien doordat er een innerloop, outerloop baan inleid wordt. Dat is mogelijk bij de IFKS. Dat betekent dat de B-klasse die start straks als eerste. Die gaat naar de boppeton. En van oude boppeton gaan ze heel wien een heel eind op zijde. En van daar leidt een tonnenwedstrijd waar je naar de benedentonnen. En daarmee hebben ze hun eigen baantje helemaal voorzien van wat ze daarvoor krijgen start binnen. Op het plek waar de B-start is, daar start nee, dat de B-start is, start de C-klasse. En die zielt op dat deel van de maar hun kruisrak en verder in zijn rak, zodat er 2 op een delbaan naar komt binnen. En zoals Luwe al zei, wij joggen vanavond naar de B-klasse. Dus bij IFKS TV natuurlijk een hoop mogelijk, maar wij hebben ook beperkingen. Dus de B-klasse, die volgen we en de track and trace van de C-klasse zitten we zo nou naar de zeven letten. Nou ja, het is wel hartstikke mooi, Johan, dat het natuurlijk zo kan. Die B- en de C-klasse Chimmekoor. Daar is de eerste die het zien liet aan, hebben ze mij net z'n volle les van hand. Maar wij zitten als de B- en de C-klasse in één baan zielden. Dan als je een keer knap fit weer, dan kwam je op les in de stut van de C-klasse te landen. En dan ziet je elkaar weer meer en meer in het paard. En het voordeel van deze baan is dat elke klasse zijn eigen baan heeft en dat je geen les van elkaar hebben. Nee, de theorie is inderdaad dat ze naast elkaar op een del gaan, maar bieden we op, dat kan het. Dus ze zullen alle 32 skippen in die klasse, de B- en de C-klasse, zo cruisen matten. Dus ze zullen elkaar nog wel eens wat zien komen. Dan is het vaak wel zo dat als ze elkaar zien komen, dan ben ze eigenlijk de leelijn voorbij. Hè? Dan ben ze te vier zield. Maar goed, we hebben het al eens eerder gehad. In de loop, oude loop, dat ze elkaar wat zien komen. En de wien hoeft ik maar een hele beetje te draaien en dan zullen ze in elkaar cruise raken. Nou goed, dat hindert ik niks. De voorrangsregels hielden gewoon. Maar we hopen dat we toch een hele mooie wedstrijd verslaan kunnen van deze inheller. Die komt omdat het op heel te meer waarde voor deze beide klassen. Nou ja, het is natuurlijk zo van, ik denk dat ze blij wezen moeten dat die beide wedstrijden de Ruud zitten binnen. Ja, het is natuurlijk sneu van de meesten die op dat moment voorin zitten en die zitten van, goh, we hebben wat trok in wollen. Maar het is natuurlijk ook wichtig dat er een eerlijke wedstrijd zield worden kan. En zat het nou ligt, de skippen gaan er prachtig terug. We hebben mooie truien, vlagen naar de fjouwer, zodat ik het in skattenkoer krijg boeten. En het mooie is natuurlijk dat zeilmakers de turen van deze omstandigheden maken hebben. Dus wij hadden een heel soort zin om deze wedstrijd mooi in te beginnen. Ja, en die inhaalwedstrijd natuurlijk, het is even georganiseerd, maar het is natuurlijk volle eerlijker qua omstandigheden, dat die in ieder geval gelijk binnen. En ja, de meesten die het voorop lijnen, die zullen een beetje balen. Ja, het is ongetwijfeld zo wezen, maar de omstandigheden moeten zo eerlijk mogelijk wezen. En dat is ik met de wedstrijdorganisatie onder leiding van Saskia Westerhof het verdot. De gelijke omstandigheden voor iedereen, dat is wat telt. Ondertussen gaan we even naar het startskip en daar zorg ik in de gaten dat het 4 minuten schot al geweest is. Blauw, wit vlaggen, mooi het rode blok zit erin.
En we hadden het nog een beetje in de gaten. Startschip hebben een prachtig overzichtsbeeld nou van al die scootjes. Nou, de scootjes die wat via de fut lezen binnen van de zee. Maar de B-klasses die zijn al een beetje onder het positioneren hier op een startlijnen. Aan de kant van wat zijn. En het wachtzien is eigenlijk de Jerwin Scott. Met 4 minuten zijn we dat. Dat zou het wezen. Met misschien dat wij de beelden van het startschip een beetje indirect... ja, dat weet je al. Ja, 4 minuten. De I-vlag is omhoog. Ja. De normale startprocedure. Dus zolang het er net vals starten wordt, te vaak tenminste, dan zal die zwarte vlag net voor de dag omhoog gaan. Nee. En ze zijn al wel vrij 4 van de lijn nou, valt me op. Dus het nog 4 minuten is. Dus iedereen wil toch op een gegeven moment zijn plakje wat ziekje. En ja, die B-klasse is natuurlijk een hele bijzondere klasse. De hier krijg ik nog even hoor. De gaan de traaien uit. De gaan de size uit. Ja. Aan de bovenkant draaien en aan de onderkant draaien. Ja, dat is natuurlijk gevaarlijk wat ik nog steeds in. Maar dat had ik wel wat te krijgen met het niveau van Silom, denk ik. Dat is volgens mij is dat wel logisch dan. Maar just ik wil een beetje wel waarom in de start. Daar ben altijd gewoon die ziekje heel keurig een plakje op. En dan ben ik gewoon die kent toch wat op het water gelezen. We zien nu prachtig mooie beelden van boven. En 12 minuten voor de start. Er werd al wat positie gekozen bij het startskip. Ze van beide kanten nou. De skippen hieronder die zullen hoe stuur wordt. En die gaan de aardig gang in. Die kan ik naar boven. Die kan natuurlijk besluiten om een gotje te zieken. En vlak van de bakboord de skippen te draaien. Zodat zij ook op bakboord komen en al die skippen opkeren kunnen. Ja, dus hardest krijg je Johan van ze bloeien nog een flink eind onder de line. Maar het is natuurlijk zo, er zit een mooie koelte. Dus als je het skip op de andere kant gooien en je hebt een scheepslengte nodig om te draaien, dan ben je natuurlijk examen bij die line. Hè? Ja, dat is er examen natuurlijk. Dat is ik wel zo. Dan ben je over het algemeen wat langere skippen. Zat tussen een jongetje en 20 een hele meter. En ja, we zorgen inderdaad dat ze een mooie brede line uitlijnen. In principe moet het natuurlijk ook zo wezen dat je alle jaar achter elkaar op deze line lezen kennen. En daar zorgt de wedstrijdleiding wel voor dat het ook mogelijk is. Ja, dat is inderdaad een beetje het uitgangspunt. De lengte van alle skippen bij elkaar. Dan houden ze vaak wat on. En we zullen hier in het midden de Engelsman wezen. Die lijkt het te klapperen op de line. Dus de skippen die eronder komen dan al hier wat indraaien. Ja, maar dat zal positie kiezen. Ja, dat zal je de traaien die echt een bregen zal het haast niet van. Ja, die zullen in de Vries. Je moet wel mij draaien. Ja, want die vaart oors nou de voek heen. Ja. Daaronder. Dit lijkt wel heel krap zo. Ja, dat denk ik. Dus, of zitten ze nou bij elkaar op? Ja. Het gaat net goed. Nee, dat is te krap. Dat dacht ik. We zullen de bovenkant van de line bij het startschip. 1 minuut. 1 minuut nog. Over van As zeggen we helemaal bop in bij het startschip. En ik ben benieuwd dat er nog een protestvlag in vaststond. Want in principe begint de wedstrijd bij het 4 minuten schot. En daarvoor hield het binnen van het politiereglement. Ja. Ze mogen nou dus niet meer over de line komen. Kom je er buitenom? Dat is de hele vraag. Maar de zwarte stip. Dan moet je buitenom gaan. Dat heb ik voor de week een keer verkeerd zijn. Maar het wordt nog spannend. Alles komt je naar de line toe. Nog 30 seconden, 28, 22 seconden te gaan. Ja, hier voor de westenwind. Ja. Ja. De westenwind die had je het heuge zwet er wat in om te remmen. Ja. Dat zijn ze eigenlijk al hier wel een beetje. Hier komt... Bekend zeilteken. Nee, maar dat is het schip van Johannes de Vries. Ja, de Gerrit de Vries. Gerrit de Vries. Voor mij ben er al een PR te petit. Want, ja, dit is wel een... ik denk het in de gehele zoals ze start werd. Ja. Nou, we jaren niks. Ja. Ja, we jaren wel wat. Al geheel vast. Ja. Dus we gaan weer opnieuw. Ja. Nou, we krijgen de spanningen wat in. En ze lijn prachtig op de line. Maar onderin, nou, we zeggen dat krijg al, dan meer of jou of 4 te petit door de line.
Dan just toch, Johan, dat bij deze wien en 3 of 4 jaar dat de skippen dan toch de volle gang hebben. Dat ze de petit bij de pin binnen. Want daar wordt het hele spul opgekeerd en meegebracht. Ja, en dat het stilhouden van het schip en natuurlijk het controle de schip moet. Dat natuurlijk hartstikke lastig is. Ja. Zoals een windkrachtje 2 is, dat heb ik ja iets ik voordien. Dan kun je nog eens een zwet onder de schip schoppen. En dat zeggen we van de Mo en ik bij een orenklasse dat het dingen was. Maar daar, van het mooie wordt het er nog wel weer wat te hut voor. Ja, zeker. En ze bezochten het wel. Hè? Het loopt er wat in en wat ouder heb je. Maar er weer een hele hoop skippen te petit door de lijn. Ja, het get ik maar aan de laatste seconde dan. Maar goed. Te petit is te petit. Te petit is te petit, zo is het. Ja. Nou, we zorgen dat de schip op een gegeven moment een beetje opnieuw positioneren. De wedstrijdcommissie heeft er nog geen vlagen in. Dus de skippen varen een beetje als eindjes heen en weer. Naar stuurboord en de bakboord onder de lijnen. Je zal het wel heel goed opletten natuurlijk. Hè? Want hele Wien is eigenlijk de koerswedstrijd allervluchtgist. En dan komt ik nog op elkaar aanvaren. Nou, dus ik wat oors. Als je maar heel Wien, je hebt je grutzuil nog aan het uitstaan. Je hebt vakken nog aan het uitstaan. Als skipper kan je ik net altijd zicht hebben. Ik weet het hoe zo dat je het iets doet. Maar ik zie altijd dan een man die de hals ik betjennen. Dat hij even met zijn schouder onder de tuur steen ging. En dat hij even trotje in kon. En ik heb in het verliezen heb ik wel, weer een schot. En dat is 4 minuten. Ja. Dus het procederen op mij. Wat ik zei, dus het is ook heel goed onthouden wat iedereen zit. Want dat gaat natuurlijk ik maar die start te krijgen. We zitten concurrentie. En even onder het zeiltroosje in de. Ja. Ja, dus just dat, we zitten nu even bij een heerskop om boord. Nou, Anne die heeft tot nog naar de beste punten. Die heeft nevens mij nog geen enkele meer een wedstrijd erbij hand. Die heeft nevens mij alles naar won. Dat is de boekhouder van u, Johan. Want dat is volgens mij alle paraat. Hij heeft een prachtige apparatie en die... Gaan we even het klassement, wat al heel keurig van de morgen gewoon weer bijwerken is. En Orne Heerschap 2,7 punten. En daarachter het Zwarte Wief, Johan van As, echt heel knap. 10 punten. Ja. En dan het trainer plakje de Lietse Lies, 13 punten. Bas Krom, 15 punten op de 4e plak. Ja. Dus die zitten wel aardig dichtbij elkaar. Maar er is natuurlijk één die er gigantisch uitrent nou al qua punten. We zullen de zwarte vlag erin trouwens. Ja. Dus, nou weer het serieus. Ja, als je een autopetiet binnen, dan kun je direct naar het valskip daar. En dan kan je het spul onder de huiken. Ja. Spietig. Maar de wedstrijdcommissie doet het op een gegeven moment omdat ze geen tijd verspillen willen. Want anders kan er geen wedstrijd meer zield worden. Nee, want je moet nog een startplak vinden. En er is dan wel wat echt vervelend Hurrewien en buigheid voorspeld. Dus een beetje tempo erin. Ja. Daar gaan ze weer. Positioneren. Meest links skip, dat is het gediekste scootje. Het is het scootje van Langwaar geweest. De Langwaarders hebben hem klaarmaken in de tijd van Tjette Brouwer. En hier het startskip. Duidelijk de zwarte vlaggen. En de rode vlaggen jou trouwens om dat we dus rond de wiezers van de klokken indraaien. Bakboord om. Ja, heel goed was dat inderdaad nog even. Zij is bak met ronde. Nou, het werd een oerzicht van Vierden. Skippen binnen we wat om het positioneren. Ja, even van de oriëntatie. De Heugebjem, dat is vlak van wat zijn. Ja. Dat weten we wat we binnen nou. Ja. Maar het voordeel is natuurlijk dat die sletten maar best wel een romme mat is. En in die draaienhoek tussen Balkenwald zijn en Sleert kan de beste commissie een prachtige baan uitlezen. De eenvoud, de Ian, Remy de Boer, daarachter het Dokkenbescootje. Gelukkig doen ze weer mooi, want Juster toch een beetje meleur, omdat ze iets te scheef gingen. En uiteindelijk plat gingen. We zullen Gerrit Iens gaan, GI.
Nou, de B, het Blauwhuisse scootje is voor mij altijd speciaal. Want dat wie Jertjes de Roos van de Hekema. Waar ik zelf 14 jaar schipper op geweest ben. Dus dat schip, dat volg ik zijdelings. Ik altijd nog wat. Dat zal toch maar de Engeline smeltenkop ik hebben. Ja, absoluut. Maar dan zitten we die van een beetje even goed in de gaten. Ja, we zullen man even van positieve, we zullen even de tips en de tops, Jan. Ja, want ook is het skip natuurlijk van binnen en van buiten. Ja. Ja. Nou, we hebben inderdaad helemaal klaar maken. Als casco van Willem Timmer heeft hem gekocht. Daar komt de Kretekwooi net even slimmer met een casco van Willem Timmer. Ja, en dat wint er al wat, hè? Zeker, die ben er verscheidene. We gaan op naar de 1 minuut. En iedereen ziet weer een plakje. Die Japaner, de zwarte vlag, die gaat er nou uit. Maar pas op, niet te betijd komen. Dan moet ik zeggen, er loopt wel een heel groot gat naar de Pinta bij het, volgens mij weer dat, de skeerkel van Jelle Los. Ja. En ze hebben het vakje nog los. Maar Jelle Los heeft het vakje los. Maar het is nog een heel lang onderen daar. Aan de andere kant, maar dit waar, je bent er ik samen. En daar zullen we krijgt de boppen uit dat Blauwhuis. Hè? Die ja, dit oude scootje. En de Traaie D, Ichtenbregen. De Traaie Dwarten, in het de Vries. Ja. En je boppen bij de Westerwind. De Westerwind zit op hetzelfde plak als ze krijgt. Dus nog 10 seconden. Hoe zal dit komen? Ja. Nou, dit is een beetje een mooi foto. Ja. Daar is het startschot. Het oude schip van Peter de Koe. Links in beeld Mark. Zeggen we nog, krijg even de kop van het zwarte wief. Ik ben bij het startschip mooi voor. Dus ik denk dat de Schindeline is, ik het hier. Ja, er zit een hele grote boog in. Ik denk dat ze een mooie afstand ja. En ik just hoeveel rond dat ze bij de pin nog hebben. Wie trouwens stond de schip hier niet Jelle Los, maar het weer de 3D. Want Jelle Los die komt je nou in de buurt van het startschip. Niet een kwart bob inwaaien. Maar zoals ik het als eerste begin ken, liep het mij toch dat de start bij de pin weer. Hier zie je de Galabadam, die niet op die denk ik bij de start wijzen kan. En die direct in zijn stulpelslag gaat. Maar hier ben ik een aantal skippen die dat direct doen. Zeiltekens hebben we nog niet direct paraat. Maar ik heb het idee dat Arne Heerskop daar wel eens bij wijzen kan. Er zat Aasjes in. In ieder geval, hier onderin, ik heb het idee dat degene die je bij de pin starten, dat momenteel de gunstige plak liggen. Ja, en dan zullen we altijd de eerste skipper al een stakje. De Eelkje. De Eelkje ja. En daar... toch al een heerskop, zou ik al zeggen. Boven, ja. Dat dacht ik al een kleurtje in. Ja, en die gaan achter alles del. Ja. Maar die gaan wel het voordeel van een bakboordslag straks. Dat is weer. Ja, ze komen op het bakboord bij de boei, jongen. Nou, eigenlijk is dat toch wel een riegel, hè, dat je op het bakboord rondkomen met de. Ja. Als je dat niet hebt, dan als er een gatje is prima, dan kun je er tussen terug. Maar dat helemaal dicht zetten met, ik zie dat vorige week bij de SK's ook een keer, nou dan kost je dat honderden meters. Ja, en zeker die eerste keer met z'n allen op het tonnen, dan zit het nog zat dicht bij elkaar. Dan, ja. Nou ja, en dat kan ik goed misgaan, hè. Dat hebben een paar jaar waarom hebben we dat ik jongen. Je gaat Wietse Heerskop, de gebroeders Heerskop, broederlijk in de B-klasse. Met Arne voor ons nog de beste papieren heeft, wat krijg ik van jou en je. Prachtig boete van laat scootje. Ja. En we hebben even de oorzicht van het veld. En ik zie hier toch dat, ik heb het idee Johan, dat in de Vries vrij draaien kan. Dat doet hij nou ik heb het erover. En die kent dat het dood ligt vrij draaien voor het hele velddeel. Nou, als je daarnaast, ik was hier van naar Hestekloos, dat is hier van de eerste bob in best. En we zien hier onderin, aan de kant van Balk, dat Arne Heerskopper terug sliet jagen. Maar vooralsnog kan in de Vriezer hier voor het hele velddeel. Ja, dat zou kunnen. Dan dat ken ik. Dat maar één ding, dat de start bij de pen zit was de dat is als hier het eigenlijk net kent. Nee. Maar hoe het algemeen je hebt iets waar ik altijd waar bij de pin iets gunstiger inlijn.
om wat meer spreiding bij de Lienendel te krijgen. Hier de Treie Dwarpen, 3D, in de Vries. Nou in zijn stuurbootslag. Koer voor het hele stukje del. Ik vind dit, wat je helemaal rechts in beeld. De Blauwhuis, hè? Ja, Blauwhuis. De Vreunskip. Zat ik nou inschatten kennen. Het is kielen. Als het nou draaien zoest, dan zoest ze me vertellen. Ik denk dat het tweede schip dat het pas krom is, de verwisseling. Ja. En het derde schip dat Ebenhaezer is. Het dokkenbescootje. Mooi Willem Kramer. Ja, maar dat wil van de morgen nog net zo. Dus het is maar mooi dat hij er weer even bij zit. Ja, nou dat is ik zo. Dat is voor het klassement ook wel mooi. En het, natuurlijk, iedereen wil graag eens even chill eten. En ik even neemt weer terug huis. Dus je nog midden in beeld de Skeerkel. Jelle Los. Ja, die lijkt een beetje links van het midden. Die is nog krek achter onder de Treie Dwarpen. Best op krek ook hier staan. Ja. Die ken ik aardig meisje die kant, maar hij lijkt er toch even wat achter. Ja, maar ik heb wel het idee dat hij de hechte heeft en dat hij druk heeft. Dat voel me straks bij de A-klasse ik op. Als je wat aan de kant van Balk gaan, dat ze hem daar wat minder kregen. Dat de skippen het 10 graden leger sturen moesten. En nou, dat vond ik toch wel een opvallend verschil. En dan is het ook wel even interessant om naar de Lietse Lies te zien. Die zit ongeveer op dezelfde hichte als de Treie Dwarpen. Wat we krijgen al zeggen, maar toch een heel eind daarachter. Het had van de morgen ik net een al de beste wedstrijd zield. Dit kon wel eens even een spannende dag worden voor Jochem Tarema en Siem Morning. Ja. Het is natuurlijk een prachtig piefste scootje. Ja. En zijn schoonheid heeft er hier bij in de A-klasse zield. Maar ja, het is natuurlijk zo, de concurrentie komt ook opzetten. Hè? Iedereen komt bij mooi materiaal. Hier Wietse Heerskop. Ja, die gaat erom van de Uiterstrijd en de Eelkedel. Die zullen daar op bakboord. En dan hebben we de Grutte Geert, die zullen we hier erachter. Nou, en volgens mij luidt aan daarvoor. Ik heb nooit Rodewien in zijn bakboordslag. Ja. Maar die kent denk ik dan niet bij Inde de Vries komen. Die hier zat de slag door de midden doet. Nog helemaal rechts zullen we nou Willem Kramer verdwijnen. Ja, dus inderdaad een Lietse Lies. En dat zou hier, of gooi je nou trommelkoor? Nee, hier zit een Lietse Lies. Die hebben we nog een beetje midden in beeld. Achter de gediek. En daar een Liets beetje heger voor. In de Vries, maar de Treie Dwarpen. Niet vooralsnog denk ik dat de beste papieren heeft. Die ligt de beste start te halen. Ja. Dus hier zien we de Engelsman al een heerschop. En daaronder draait het Zwarte Wief. Ja. Johan van As. Die draait het ziekje elkaar toch weer op, hè? Maar juist ook hoe prachtig dat tuig van alle heerschop erop staat. Het is een plaatsje. En het is juist gewoon dat het aan alle kanten druk en gong heeft. Ik denk dat Johan van As nou gewoon het schip wat opstuurt om uit de vuile wien waar te komen. Ja, dat denk ik. Ja, maar het is wel eens een heel dreig stukje nog bij de Toneta. Ja. Het kost die hichte en gong. Gewoon in de eerste situatie ik al. Stuurt wordt bakboord. Dat zou de 3 gebroeders wezen. Ja, just voor die draait er onder. Ik denk al, er moet aan ze wat gebeuren. Want achterdel ken ik niet. Nee. Dat wou ik helemaal dicht zetten. Een heerskop. Die show weer bij de haai in het zuil. Daarachter bij de bandje in het zuil. Het Zwarte Wief. Nou, dat moet eigenlijk een vrouwtje wezen. Een vrouwtje, denk ik. Ja. En daarachter Wietse Heerskop. Ik heb er nog een krekje in. Natuurlijk, het schip zelf niet. En een beetje heuger, hè? Dus een beetje heuger. Die zou wel denken, ik wil net in de vuile wien van mijn broer zetten. Ja. Maar ondertussen show ik dat de Treie Dwarpen haast bij de boppenboei is. En ik ben als dan machine. Dat ik had het idee dat die orenschip toch een beetje onder de boei zitten. Ze gaan in ieder geval op het vuile wien. Ja, dan denk ik wel dat de Treie Dwarpen is straks voort. Dan krijgt de Engelsman weer wat druk. En druk op zijn zwart natuurlijk. Dus ik denk dat die er heel erg komen, ja? Jochem Tarema draait eronder. Daarom. En dan zat mij beneden hoe dat ooit uitkomt. Want die net de vernieling in zield wordt. Want je kan er wel onderdraaien. Als Jochem Tarema probeert het maar in opzetten.
Dat Ja, maar daar vind ik is het heel wel, ambitieus. Je zei juist het verhaal al, dat Willem Kramer achter het hele verhaal en Jere. Ja, Bas Krom. Bas Krom, die doet het allemaal. Hoe zulde dat gaan? Hoe zulde dat gaan? Hij redt het op, denk ik. Nou, hij heeft het geluk dat het... ja. Jongen. Ja, maar dat... Nee, ja, dit ken ik, jongen. Dit ken ik, Jere. Dat is met uitwikken. Het Zwarte Wier met uitwikken. Ja, die moet uitwikken. Dat is een protestsituatie. Ja. Dat ken ik. Ja. Ik weet niet dat een umpire in de buurt is, maar dit is... lijkt het mij een protest. Ja. Jo, Van As stuurt keurig op om een oorvaring te vermijden. Hier er het net in dan... Ik vind het ook knap dat de Lietse Lies nou mooi een opzitter toch bij de boei komt. Dat ik nog wat rond dat de boei ik net Steve is zijn schip al ooit. Nee. En hij stuurt nou au, dat zou de 3 gebroeders wezen die daarnaast leidt. Ja, ik was over een lichtje stuutje. Ja. En hier hebben we de Gruttegeert in beeld. Ja. Scooter, onhinder maar gong. Ja. Ja, er zijn meer die probleem hebben. Maar ja, die is een schip. Ik denk dat Jelle los is om de kleuren te zien. Ja. Dat die helemaal afvallen moet en opnemen moet. Ja, we hadden het in de laatste avond van de week ik meerdere keren het jongen. Ja. Toch net helemaal goed inschatten en dan had je maar één optie. Dat is voordraaien en opnieuw beziekje. Als je met een oude schip, de Blauw Huster, nou ik maar een optie erin. Dat schip weer minder geschikt voor ons de Grietjovers. Dat schip weer 3 ton zwitter en dat ding hier massa en dan koers 2 scheepslengten van tevoren het schip omheen jaaien. En dat weer mooi de Blauw Huster, wat nou de Blauw Huster is, minder. Ik ben bang. Ik hoop het niet voor de man, maar ik vrees het ergste. Ja, het lijkt erop dat ze de tonnen raken gaan. Ja. Ik ben ook nog het loren schip die nog, ik denk dat de eeltje een beetje afvalt en dan toch proberen die boei te helpen. Of zo die helemaal giepje. Niet zo op Nijmaat, want hij kent het aan mijn tonnen. Nee. Dus de eeltje maakt hetzelfde dan als wat Jelle Los die in had. Maar dat is hoe ik zeg van, ja, gooi hem dan... hij grijpt nou, ik zou dan trouw de wien gaan, want nevens mij weer daar waarom te. Ja, waar zal het zijn? Ambitieus. Ja. De Gerrit de Vries. Gerrit de Vries, hij gaat heel betiet door stag. Hij heeft een beetje gong, hij zet nog wat door. Op zich bij de tonnen kist ik heel betiet door stag in, hè? Dan wipst het er samen in. Het schip heeft misschien wat meer massa. En zo je trouwens heel mooi die sporen die de skippen achterlaten. Ja. Het is al je modder hier op de maar. Precies, dat is een hele ondiepe mar. Ja. Als Blauw Huis gaat ik nog een keer. Of die sassie strafrondje nemen. Ja. Want je met zo gauw mogelijk zonder een oor te storen, moet je 360 graden straf nemen. Blauw Huis weer vol omheen. Dus dan hoeft de tonnen nou niet op night te nemen. We zullen hem ook weer rode wien gaan. Ja, dat klopt. In 360 graden strafrondje. Ja, maar dan moet je wel de tonnen hellen. Anders moet je, krijgen ze die schepen, zat een eeltje nou ook dood. Er helemaal op naar omheen. En de Rutsboppen in beeld. Wilst de laatste nog straks om een tonnen in de show dat de C-klasse zich opmaakt voor de start of eigenlijk correct starten is. Dus dan leidt het veel mooier in elkaar. De B-klasse, dus schepen die we hier nog showen, die gaan van Sieten. Die gaan een heel eind naar links. Ik zit er echt mooi verbaasd nooit te zien dat er zoveel drek omheen komt. Dat heeft niet van een beetje, toen ik dezelfde wedstrijd zie op de beelden, die me dat niet opvallen. Nee, toch is die ontjeppel. Ja, dat is ik zo. Zo, je ziet wel heel mooi dat ze dus om de tonnen heen gaan. Wedstrijden omheen gaan en afvallen. Dat is straks de rest van de wedstrijd is dat de bobbenwiese tonnen van de B-klasse. En op deze manier met de baanfjouwer van de IFK's, de inderloop, outerloop, hebben we mooi 2 kruisraken naast elkaar. Ja. Dat is een hele soort scootjes stukelijk zielen letten. Wat dan wel spietig is voor die C-klasse, is dat ze een beetje outdekt worden. Vooral die schepen die hier voor ons zetten. Ja, maar het is het is wat het is. Hè. Ja. En ondertussen neemt Erne de Vries toch een beetje een voorsprong. Ja. Dat is het oude schip van Walter de Vries, de Goede Verwachting. Een heel breed schip. Ja. En Walter had natuurlijk ik zien litten, kampioen wist in de B-klasse en Peker in de A-klasse. Het schip kent wel. En als je met zo'n schip, wat ik de kantometers heb en de breedte, dat is toch momenteel ik een beetje waarom. Ik hier van Bastiaan Wit, dat ik wel bekend, die helemaal een oerzichtje stuurt met de lengtes en de breedtes van de schepen. En het is toch dat in de B, maar ik in de A-klasse, de bredere schepen momenteel wat in het voordeel binnen. Hier in de Vries, mooi het
Wat dus jet iets de goede verwachting van Walter de Vries weer. Nou, zo gaan we mooi bij de Windel. We zeggen trouwens Bas Krom hier een heel eind achter liggen. Ja. Ik ga even net zien dat hij een strafrondje draait had. Het Zwarte Wier rijdt er heel eind voor, dus het zo kennen hè. Dat er ook wat gebeurd is. Nee, die gaan natuurlijk bij elkaar opzetten. Ja. Maar ik bedoelde maar dat Bas Krom misschien zijn straf genomen had en een rondje draait had. Dat zou ik kennen, ja. En dat de reden is dat hij nou in één keer naar achteren zakken is. Ja. Ja, Bas Krom, die gaat ook heel serieus met de materie om. En hier in de Zuidwesthoek zien we natuurlijk ook wel sploegjes bij elkaar. En ik zit een keer bij hem achterop. En als het juist wat hij al hier een high-tech spul wie en zeer indrukwekkend. Het is juist gewoon dat die jongens de sport zeer serieus nemen. Ja, het zielen in de volle breedte meenemen. Dat is natuurlijk prachtig. Ja. Je ziet het heel duidelijk dat een skip van de C-klasse in de... Dus de eenvoud in dit geval die zielt door stuurboord tussen twee scootjes door hier Bas Krom. Hier hij het een heel eind inleveren. Maar ik gok erop dat hij zijn straf nog had. Maar zeker weet het toch ik het net. In ieder geval mooi bij het Wiensidel. Voorop dus in de Vries. Mooi de trein het warpen. En daarachter is een skip onder het gijpen. Oh, ze zijn beide aan het gijpen nou. Ja. Oh, we zijn al beide onder Wietse Boeien. Ja, klopt. Ja. Dat is, daarachter zit Orne Heerschop. Hè? Ja. Het tweede plakje. Die, juist. Nou ja, ik wou wel te voorspellen dat hij nog vol de onval in. Ja. Orne liet net samen verkatsen. Nee, het tweede plakje zou meer dan genoeg wezen, maar... Ja. Nee. Maar ja, aan de andere kant, hè. Eerst worden het went nooit. Hè. Dan kan je wel zeggen van, ja, prachtig en we doen het wel even. Maar ik zeg altijd, bij je start weer de kaarten gewoon op Nijskollen. Ja, zeker. En je moet er maar verzinnen dat je het kunstje weffelijker kennen. Ja, en het ziet hem in de start, hè. Dus ik zit hem heel vaak in de start. Ja. En de Vries, de Truidwarpen, die zit helemaal bij de pin op Gongfort. Ja. Dat wie dan wel de voorkeurskant kunnen we nou wel stellen. Zo, een lichte wordt het heel liedskatie of een beetje rond de lisselid. Dus als deze boei scherpe moestnijd, kan hij een beetje hecht te pakken en hoe hij geen les te hebben van de vuile wien. Maar het is altijd een lastige ton als je haast 1220 graden opsturen buiten. Ja, de meeste skippers. Voor iedereen gelijk, hè? Ja. En dit hebben we natuurlijk vaak het zien, hè? Dat Orne net helemaal voetendaags zijn kop lei. Nee. Maar zie je, hij snijdt hem krek wat. Ja, wat hij geen les van de vuile wien. Nee, en hij kent wat heuger bij de wien op. Dus ik denk dat hij heel beheerst en kalm lekker stiekem aan en even worden scharreld. Ja. Komt Tredde. De trein komt hier aan. Dus je denkt dat hij misschien wat een opzitter maken heeft en dat hij nou, het lijkt nou dat de zuivere boppen tonnen zit. Ja, inderdaad, ja. Dus kan ik wijzen dat hij hem nog een beetje bij de wien oprennen litten heeft. En dan kom even hier de strijden. Dat is de Lietse Lies. Lies, ja, heel verrassend. Ja, die heeft een mooi bij de wiensrak. Die heeft daarachter de drie gebroeders van de Gediek. En daaronder leidt een skip. Die liet hem eigenlijk een... wat gebeurt hier, hè? Ja. Je leest boord en boord. Dan, we weten dus niet altijd binnen de trein lijkt dus hier. Maar je ligt tegen een protestsituatie te volgen. Ja, dat is wel de pech daar van Johan van As. Ja. En hierachter natuurlijk nog steeds maar dit mooi toch ik net, jong. Dat is die Utrecht die het rond te hebben. Want die is binnen het schip. Ja. Die wordt daar terug. Dat is nevens mij Willem Kramer, maar de Ebenezer. Ja. Ja, hij heeft misschien onverantwoord te laten. Hij profiteert de westenwind, hè? De westenwind van. Want die kan ook prachtig die ton snijden. Oh jong, ze zitten hier bij elkaar op. Heerlijke weesken. Ze zitten al te zwaaien en te razen en te roppen. Ja. Och jong. En nou... het is een spectaculaire wedstrijd, Johan. Ja, zeker. En dan zullen we de daan van de meer van de westenwind. Ja, maar hier gebeurt ook nog wat, joh. Want hier, Mark de Koe, die heeft zijn vak al los om te voorkomen. Ja, die zit op beton. Ja, die zit op beton. Die wordt op boppen gedrukt. Maar die liggen weer nevens mij op boord aan boord. Ja, net helemaal door het ijskant. Ja. Nou, het is in ieder geval een spectaculaire wedstrijd. En ik jaren van de morgen ons collega's al zitten. Het is Joert Bijltjesdag.
Nou, dat is die zeker. Ja. En hier hebben we de umpire. Het fluitje. Ja. Dan ben ik benieuwd wie het smolderen het vlagje krijgt. Het is wat wij hier niet helemaal zien kennen. Wanneer komen de schepen in de 3 meterzone? En wie loopt op dat moment binst? Die moet je dan als eerste. En er zullen een oor daar route via aan moeten. Maar dat oer zegt hier wij niet helemaal. Maar dat het spectaculair is, dat is zeker. Ze hebben niet alleen de bielen erbij, ze hebben meest nek in de bek. Stuurboord, bakboord situaties. Ik denk maar Willem Kramer. En, dat is heel goed natuurlijk, hè? Mooi achter mijn gordel. Ja. Je weet dat het strafrondje al draait. Dat is maar de skekels, Jurk. De skekel die houdt dan heel zo droom te vet, maar dat moet ik wel. Die moet ik achter de helft. Die gebroeders, de hoop op zegen. Peter de Koes is ik nog steeds, maar Mark de Koel. Paul heeft het schipkikker, de schof gestuurd. Ja, en die gaat makkelijk een grijp en die gaat nog een keer naar de tonnen. Maar als ik hem volg dat hij dus achter ons. Ja, dat is wel sneu. Steve Leerste. Ja, hoe is de situatie daar krijg voorweest? Wie looi hij boord aan boord? Dat hebben wij net zien. Nee, ze zijn wat in een rust met z'n allen. Lekker in het cruiserak. Ja. De hele vloot. Een prachtig oerzicht van de schepen. Hier van het achterveld, hier hebben we aan het middenveld daar. Nou, door deze situaties wordt het veld wel wat meer uit elkaar geschud. Ja, en dat jouw noemen ze hier in het waar, dus nog meer ruimte om de voorsprong uit te bouwen. Ja. Nou, we zeggen dat ik al een paar schip de slachter door de midden zie. Hier de Gediek als onderste schip. Ja. De Bopper, denk ik, gek het idee dat dat de Lietselis is. Het zuil tegen de skrek wat er 4 vet voor u. En Arne Heerskop zal helemaal links van je wezen. Wietse Heerskop rechts. Maar het griene skip, het veldste griene skip. Ja, en dan hebben we het doorzicht. Ondertussen zien we dat in de Vries ik alweer in zijn stuurbeslag is. En als ik nou stuurde zo op dat skip, zou ik Bob Arne Heerskop draaien om hem toch een beetje de wien wat uit de zaal te halen. Ja, Arne Heerskop komt daar op bakboord hoor. Ja, het is dat wordt nog spannend jongens. Ja, dat wordt nog spannend. Ja. Het is nog maar de vraag of hij daar verdel kan. Zat ik het in schatten kennen of wel, maar soms is het lastig om maar die camerabeelden de diepte te zien. Ja, ik denk dat ze er verdel kunnen. Dat denk ik. En ik denk dat Arne ik dan een slagje ophellen moet. Precies, dus dan zul ik budget kennen dat Ende de Vries zien nog 1 oestag maatje mat. En Arne 2. En Arne 2, dus dan heeft een licht voordeel daarin. Ja. Nou, het voordeel is dat Arne natuurlijk geen meter te volle shield zag. En er zit er een duin achter. Ja. Wordt 2 keer extra draaien. En we zien Bob nog steeds een zwarte drek van het vorige rond zien. Dus dat het hier toch wat droeg is. Zo, dus dit is een hele mooie koelte. Hè? Dat kunnen we nog volle met de zin over op het, een beetje vlak op het wintersjoggen. Ja. 3 dwarpen zit in de stag. Skipper Enne de Vries en die kan mooi naar de tonnen toe. En dan bouwen ze hun voorsprong uit. Had ik het idee. Ja, dat denk ik. Maar met de handen gewoon in de gaten houden, hè? Want die hebben het momenteel bij het schip, die piepster die zit uit Engeland, het dik van elkaar. Ja, maar dit is nog geen gelopen race. Nee, dat denk ik. Maar vooralsnog denken we dat Enne de Vries de beste papieren heeft. Hier helemaal links in beeld. Ja, Arne draait nou. En die geeft het idee dat in een beetje oer hier. Dus hij kan ook maar een knik in de schoot naar die boppenboeit daarin. Hè? Dat maakt natuurlijk net te vaak worden in deze positie. Want daar kan Arne Heerschap alleen maar van profiteren. Ja. Dus steeds een beetje dichterbij te komen. Ja. Dus ik moeilijk. Ja, wat verdedigen. Je kan natuurlijk pas dat iedereen wat dichterbij komt. Ja. Leeuwen haast dat net. Maar ons dan best ik wat overgeleverd. Ik wist helemaal geen controle uitoefenen. Het schip was eigenlijk achter die horen was. Ja.
Zoveel mogelijk achter die harenworst. Dus dat het schip van Anne heel linig draait en dat die nou op deze manier geen meter te volle zielt heeft. Nee. En er zit de Lietse Lies. En de Grutte Geert die zit hier ook in de stuurbeeldslag, die komt er direct aan. En die kan vrij hoe stuur wordt naar de tonnen te zielen. Er komt helemaal niks aan op bakboord. We zullen hier links in beeld al die worstkippen, maar die zielen Vaderwien, dat is de C-klasse. Ja. Vaderwien naar de benedenwindse ton in hun eigen baan. Ja. Nou is het wel zo, hè, de skippen die het Vaderwien varen, de Traai Dwarp met een Engelsman, die liggen beide op bakboord. Dus de skippen die er onder wien aankomen hoe stuurboord, die moeten voor hun weekend. Ja. Het is eigenlijk, het lijkt altijd wel spectaculair, maar de kist het vaak heel goed inschatten, zeker als oorneming skip. Dus een beetje druk in het zeil, kan heel mooi sturen. Je kunt heel mooi een plan betekenen van hoe wil ik er tussen drussen, dat ik zo weinig mogelijk les heb van die grote turen van die Vaderwiense skippen. Nou, je draait de Lietse Lies. De Lietse Lies, nog op Tarema, Tradematon. En kan die nog wat dichterbij komen, hè? Dat is de grote vraag. Het is precies gewoon uit koe jet iets ik altijd heel goed uit de voeten maar dit schip op deze maar ton had je eigenlijk vaak gewoon. Zeker als het natuurlijk zo zoekt, dan kun je bij een skip wat sneller, wat behendiger is, kun je goed uit de voeten. Hier is vierde, dat zou de drie gebroeders wezen. Ja, eigen. En hier krijg je denk ik aan een stuurboord bakboord situatie, maar het zwarte wief en dat is de Grutte Geert. Ja. En stuurt achter de Ja, ze lossen dat heel keurig op. Dat zijn jetten natuurlijk. Ja. In principe, jij hebt gewoon net een rijtje met ziel. Ja. Dit is hoe het jet. We hebben regels. En die moet je gewoon respecteren. Nou, zo is het. Maar Lies op een derde plak. Ik denk dat ze toch wel wat verronden binnen naar hun 8e plak van de Molen. Ja. Dus we zullen lekker comfortabel op het achterlijk zitten. Nou, dan weet ik niet. De wedstrijd is nog net ouder natuurlijk. Nou, ze is mooi degelijk op het derde plak. Achter wat rondte, voor wat rondte. Ja, en daar komt de westenwind onder. Daan van der Meer. Ja, het witte schip. Hier op een vakgroen, Wietse Heerskop. Tonnen. Daan van der Meer die houdt al wat rondte, dat hij toch. Ik denk dat ben ik jongens die het al bij vooruit joggen en probeer je een positie te kiezen. Dat zal weer rak vooruit denken. Hier hebben we de skekel, denk ik. Ja, skekel, Jelle Los. Ja. Je zet hem ertussen, er werd al ergens bakboord erop. Misschien wie het wel. Ja, maar hij kan er makkelijk tussen. Hij kan er helemaal prima. Hij laat alweer, ja, en de Galamedam. Wat ik nu van de Galamedam vind dat hij het loefswetter in hebben. Ja, we hebben van de Mol meer, jongen. Om deze draai beter het wat te kennen. Er zijn mensen die denken dat stemmen wat minder als het ware uit de bocht vliegt. Ik wil er zelf net zo in. Ik denk dat het heel goed remmen is. Nou, bij het ik goed in, maar ik vind het wel heel erg betiet. Dat doe je toch op het moment dat je de draai in zet en niet ervoor. Dat ligt het mij, ik. Ja. Hier hebben we mist, Johan, want ik zou hier een protestvlag bij. Ik denk dat dat uit de street is. Ja, dat had waarschijnlijk te maken nog met de onderwiese tonnen. Ja. De opstekker van uit de street. In het roer van het zwarte wief. Ja. Ik denk dat het thema te krijgen had. Hier hebben we de Dokkemer. Willem Kramer bij de Ebenheizer. En dan komt hier Gerrit de Vries. Maar het schip dat als je een paken neemt is. De Gerrit de Vries. Ja, de Gerrit de Vries. En daar hebben we Paskrom. Ja. Mooie tachelijk om tonnen heen. De verwisseling is een van de skippen die toch heel lang meedoet met die FKS. Nou, wat wel bijzonder hier krijg ik even bij Frits Jansen oer. Dat schip had ik een SKS verleden, want Ulbe Zwaga die had in 1960 maar dat schip bij de SKS hield. Toen hier het schip de Frisia. Ja. En dat is niet zo veel bekend, dat is niet zo lang eerder geweest. En toen weer er nevens mij een fastgoedondernemer in de buurt van Langwaar die dat spul ik wat sponsoren.
Zo rap? Zo rap, ja. Ja. Hielke de Vries zei altijd zo'n rap. Ja. Hier zo, Koeri had ook een vlagje in. Want dat zou wezen bij die onderwietse boei. Ik bij dezelfde onderwietse tonnen. Ja. De discussie van wie winst. Wie binnen de drie scheepslengtes. Wie komt als laatste Gerrit Stienstra uit Triest. Ja, daar stel ik eigenlijk wel een beetje van te zien. Hier kan ik wat meer van verwachten. Want het oude kampioenschap van Jeroen de Vos. En die jongens hadden vorig jaar hartstikke knap bezield. Ja. Dus ja, maar wie weet let Jaas dan wat zien onder de wedstrijd. Ondertussen is in de Vries alweer bij de onderwindse boei. Nou, wat staat wezen? 12 scheepslengtes zit al een heerskop erachter. Ja, die komt toch dichterbij, had ik idee, hè? Ja. En dan staat mij beneden werd in de Vries van Kiezershill. Kiest de Jaasten voor het verdedigen of probeert hij gewoon de beste slagen te doen? Ja, hij wil graag de nummer 1 houden. Ja. Dus, ik denk dat ik wil even achterom joggen. En dat denk ik wel. Echt aardig heerschap dan wat. Geef ze foto stag en in ongeval. Of zullen ze nog even terug? Heel zat we hier naar de B-klasses, jongen. Laten we aanstaan eventjes de track and trace van de C-klasses in. Want er zijn natuurlijk ook mensen die graag willen willen hoe de C-klasse er vast stiert. Dat krijgen we aanstaan eventjes in beeld. Dat het dus niet maar de B-klasse stiertje. Dit is eventjes de C-klasse. Ja, wij zijn er zelf natuurlijk ook heel benieuwd naar. Ze zitten hier in het cruiserek, kijk. En dan zien we dat de twee gebroeders, die zit wat leger dan de 3 haringen. Een bak wat slag en dan krijg ik boven de Breibek en de Waaksdom. En boven de twee gebroeders. En de Vrije Vogel zit krijg ik wel wat boven, maar iets achter. De Vrije Vogel dat is natuurlijk een van de kampioenskandidaten. Deze mensen zitten al heel dicht bij elkaar. En ja, de zus op een gegeven moment dat ze toch niet helemaal de hichterzielen kennen. Of tenminste, ja, nou ligt het de 3 haringen weer wat op te pakken. Ja, het wisselt een beetje. Ja. Nou, wat ik zie straks ook al zei. De wien liggen daar aan de kant van Balk. Dat wel een beetje krapper te wezen. Ondertussen zijn we weer rond bij de B-klasse. Hier de grote Geert. Wietse Heerskop. Dit is een groot schip, maar er is ook een eerbetoon naar een neef van Wietse, Geert. Van zoon van Sipko Heerskop, broer van Sikke. En die is vorig jaar 2 jaar om, kent ik wezen, maar die is overleden en die wil altijd vakkenist op dit schip. En als eerbetoon, onze neef, hebben ze het schip naar hem neemt. Dat gaat dan om de onderwindse boei. Als 5e. Juist. Die zit roem achter het Zwarte Wief. En Lietse Lies redden er omheen. Dan Traai Dwarp en de Engelsman. Ja, vlak achter elkaar. Dus we moeten zien hoe dat komt. Krijgen we nog weer wat situaties? Oh, het valt mooi. Ja, we hebben nou de onderwindse boei even. En iets meer uit elkaar. Ja. Dus dan gaan ze echt wat meer ruimte. Hier Daan van der Meer. Ik denk dat ze de schoot niet te laten onder hebben. Dat er een gatsie valt. Ja. En Satoshin zit hier achter de skekel. Ja, daar kan de skekel mogen van profiteren. Ja. Die stekt hem ertussen. Ja, die stekt hem ik al wat aan heen. Maak het even ten opzetten. Om Gilles, dit ja, die heeft een keurig onderstijd. Ja, absoluut. Daarachter zullen we de Gala Madammen. Ja. Snijdt de boei mooi jongen, doen we mooi zien. Ja, Skip en Simon van der Lingen. En Gerrit Husman die stelt hetzelfde muziekje. Ja. Maar kind die hecht pakken, de Gala Madame stekt er wel heel bot om. Dat doet hij wel heel erg slim. Ja. Want zo zit je niet in de vuile wien van die orenbuidenscheppen. Hoe weet je zeggen, maar ik heb niet het idee dat Gerrit Husman... Nee, die zit er een deun achter, maar ja. net echt te boppen. Dus die zit wat in de smarge wien. Dus hoe ik besluit ik om ons te gaan. De Gerrit de Vries. Misschien iets te laten schoten noemen.
Mark de Koe nog als laatste. Als hekken sluiten, maar er kan nog van alles gebeuren. Want die jongens zijn al weer echt bij elkaar. Die gaat hier om een boei. Die stuurt er ik wel heel erg tuin op houden. Ik ben bang dat er wel een gat komt. Ja. En dan kan het schip wat erachter luidt nog wel eens van profiteren. Als je het voor de schoot nog mooi jongen. Ja, als je het voor de kan wel een schip tussen. Er komen 2 skippen tussen. Ja, de Eben haar Eester die is hier onder in beeld is voort naar de tunnel Oostachon. Die denkt ik ga geen zin om achter de restaurant te zien. Ik zie mijn eigen paard, mijn eigen vrije wien. Misschien nog een tussenslagje maakt om toch weer aan die orenkant van de mar een beetje uit te komen. Ja, het is maar een heel kwart kruisdakje natuurlijk. Hè? Dat, Nou, dus eerst krijgen we een rechterkant van de beelden. Hè, dat de schip er aardig scheef in henken. En dat ze daar aardig druk hebben. Ja, hier doen we die bakboordslag. Of die shirtboordslag. Dat is aan de orde van Filta. De wien is natuurlijk helemaal stikken maken. Ja, en ondertussen zullen we hier de C-klasse. Ja, lietstikje van de C-klasse. Ja, dus de vrije vogel. Ja. En we draaien verder naar de B-klasse. Waarom? Nee, dit is ook de C-klasse. Ja. SN, Snake. Nick de Jong. Maar we hebben nu hier een beetje aan de rechterkant van het beeld. Waar werden B-klasses in beeld? Ja, het zilt wat trommel heen. En dat is natuurlijk logisch. Het is net een... dat ze maar op een deel zullen kennen. De maat Lavière worden. En dan kom je wel eens in elkaars baan. En dat hindert niks. Dat is prima. Dat kan een beetje verwarrend wezen voor het publiek. Zat het nou ligt het geert in de Vries. Die vakje valt helemaal in. Het lijkt mij net dat hij door de wind gaat zo. Maar je nog even een oor zegt bij de onderwindse boei. Ik zei krijg dat Mark de Koe is te laaien, maar dat is nog steeds de eeltje. Maar die jongens zijn natuurlijk proberen om verder naar voren te komen. De meeste skippen kiezen ze toch voor om eerst een slag naar balk te maken. Nee, zo houden. En... Ja, hier zien we de takopremmers. Ja. Het linkse skip, de Breibeck, die zit in de C-klasse. Dus die doet even net mij, maar dit is het waar. Hier is de Engelsman. Arne Heerschop en de Krekboppen. Maar een beetje daarachter is de Truidwarpen van Enne de Vries. Maar juist wel dat hij bij me in de buurt bloedt. Hij zat denken van, ik liet je niet gaan. Want zodra het Arne draait, kan hij met zijn boppen draaien. Die jongens zitten in dezelfde slag. En hoe zal de Lietse dit oppakken? Zal die een ongeval doen of zal die er lekker achter de sturen? Maar 2 vechten om een been. Er staat Sjen. Ja. Oké, dan gaat ja. Dan is het ja, maar van fietsen gaan gastjeder of oren gaan gastjeder op stag. En dat is ja. Dat is een beetje drieig hier dat, want uiteindelijk heeft er helemaal geen recht aan. Nee. Als er rond is dat prima, maar. Maar nou is natuurlijk, ik zei, in die gaan dan nog wel wat pleegje, hè? Dus je stuurt ook al wat op. Ja. Nee, dat is. En als je dan de onderlies trekken wat er ook is, dan kan het achterliggende skip kan die een hechtenis sturen. Het is wikkende week dit. Maar er zit er duin op. Zijn de vakjes dan helemaal? Ja, dit is een heel mooi beeldzaak. En oorsluitinghuis. Oh joh. Ja, dat is Jochen Baremijk al joh. Ja, die is heel dichtbij. Ja. En natuurlijk stuurt hij erachter de helft, want hij heeft het zeilo stuurt en hij het geen rug van wij en hij heeft net dichtbij gedaan. Dus hij is een oorsluiting. Deze groep zit duin bij elkaar, hè? Jochen Tarema heeft niks op die man verlen. Nee. Ik zou het al misschien ik, omdat we zeggen straks al die zwarte sporen al hier door het Wetterdel, dat de smellere schepen je toch wat niet voordeel binnen. Dat is hetzelfde met de 3 gebroeders. Dat schip is maar 53, maar dat is niet een extreem breed schip. Maar 53 voor de grote klasse. Maar die zit er ook goed bij. Ja, zoals je weet, de zwarte sporen weer door maar. Zwarte wief zit eronder, met nog een slagje op, Heli. Ja, maar ik ben bang dat Grutte Geert hem dan te pakken heeft. Ja, als hij de tonnen Heli kent en zat we het nou jongen, kent hij dat? Ja, de Grutte Geert heeft zo druk. Maar hoe vier dat hij de scoorteklas heeft, Jan? Ja. Hè?
Ik denk dat ze het net waren. Ik denk dat ze voortgrijpen en dat ze net toestaan waren. Nou, dan ben ik fut, hè? Ja. Dat is ik zonde. Ja, je haast beter het skippen in de wien gooien en dan hoe stag je in? Nou zie je bij de boeienwooi. Ja, wij respecteren natuurlijk de keuze die de skipper maakt, maar... Ja. En natuurlijk, het is, wat natuurlijk wichtig is dat je geen scheervaren willen. Maar je kan ik je skipper omheen gooien en je tuigen losgooien. Dat je toch weer een ontsluiting hebben. Ja, daar komt de westenwind ook al, hè? Dus misschien hier ze wel in de gaten. Al, hè? Dat is wat erin. Misschien hier ze wel in de gaten dat er eigenlijk geen romte weer. Ja. Dat hebben hele dure punten voor jou. Ja. Hij verliest hier 3 plakken mij minimaal. Ja. En wie ze zou denken, daar ben ik van nou. Ik geef verder naar voren. Pittige wedstrijd voor de mooie en vrouwen van het Zwarte Wief. Ja. Ja, jongen, dat is inderdaad... dit bent jongere meters. Westenwind komt nou naar de Tonneta. Kederik Bagong heen. Ondertussen heb ik het idee dat de Minik een beetje onhelt. Alweer dat gevoelsbedrag. Ja, zo is het maar. En ze heeft nog heel goed onder controle. Ja, dat gaat prima. Niks aan de hand. De skekel, jelle los, gaat hier omheen. Ja, dan zijn we bij de helft van het veld. Ja. Je komt uit de street aan. Ja, en daar achter ons zit het... hier schrijven we nog een... zit het Zwarte Wief. Ja, die had dan zeil op bakboord, maar Gerrit Husman die draait hem onder. Dus dat is een kostbare mensen. Maar de Galmerdaam komt het nog. Ja. Ik heb nog eens genomen tonnen. En Gerrit Husman draait hem met Tusken bij het Zwarte Wief. Komt vol op tijd op bakboord. Ja, daar zit even alles in voor de mensen uit de 10. Hè? Ja. Jongen. En dan je inderdaad van het... Ja, en dan is de kunst om te herpakken. Bovenboeien rond. Ik zie trouwens de Zwarte Wief nog op de plak staan. Maar dat moet het zie in de plak wezen. Ja. Jongens gaan dan ook pas om binnen. Misschien kan de regie dat haast nog eventjes goed zetten. Maar dit is het. Achter de Uterstreet. Nou het Zwarte Wief. Omdat ze krijgen geen rond te bier bij de grote weert. Tje, er wordt er wat in bier. Er wordt alles even wat op schoot. En daar ben de... Wie hebben we nou? Dokkemers. De Dokkemers, ja. Bij de Zwitten van Bas Krom. Aha. Ik nog juist even mis, hè, maar door Rijnloeken. Oh, dat zie ik net in de gaten. Ja, Zwit stikken. En, nou, het schip luidt ik vaak in wat zijn. Dus dat hebben ze dan kort bij hand. Ja. Gerrit de Vries. Mooi Gerrit de Vries. Dan krijgen ze direct een verwisseling. Ja, die wie dan het denken wij dus een strafrondje draait, hè, maar die situatie bij het Zwarte Wief. En die wie dan net weer naar voren te zien. Het moet dan op dat veertje in de plak hingen. Ja. Ik denk dat het ook een beetje mooi te krijgen heeft dat het kruisraak eigenlijk wat mooier krijgt wat de lieds is. Dat je wat uitproberen kennen. Ja, je kan dus daarmee geen fouten permitteren, hè? Nee, nou dat. Ja. Dat kan eigenlijk nooit, maar het is moeilijk om weer te herstellen in dit kwadraat. Ja, maar Gerald Adema zei het vorige week ook al. Degene die de minste fouten maakt, die wordt kampioen. Ja, dat is al heel lang. Je kan het zuiver haast op een tegeltje zetten. Nou ja. Paul de Koe, of Mark de Koe. Hier de vreunskip van Blauwhuis. Ja. Zit ik in de Efterijn. Ja. Ik weet het. Hij stond het klassementje nog paraat, Johan.
Maar dan toch even een beetje shit. Zullen ze even de boekhouding erbij pakken? Ja. Oh, we hebben hier het klassement van de C-klasse al op het scherm. Oh, van de C-klasse? Ja. Oh, de B-klasse. Ja, hier hebben we de B-klasse, ja. Dat is, dat zullen we gewoon... Nou, de heerschap die rent er bot uit. Ja. En dat zal dan Johan alleen maar meer worden. Ja. Johan van Ast, ja, die had natuurlijk nog een... ja, die is toch... Die krijgt zijn outtrekker nou. Ja. Mitsulis doet wel wat goede zaken. Die ja. had ik al een beetje een outtrekker. Hè? Dus... ja, Bas Krom zal ik het volgende vorm. Maar de Grutte Geert, die zal een plakje of 12 uitnemen. Dus er zal wel wat in de top van het klassement. Zal wat verhoren. Ja. Even nog snel een berichtje. Engelsman in een zwarte weef 2 op de heden. Lietselis treden. Verwisseling Fjouwer. Grutte Geert op een 5e plakje. 6e 3 gebroeders. Zelfde punten als de Gala met Dammen. Er zit al wat een gaatje tussen. En op de 8e plakje ontnota de 3 dorpen. Die lopen in je lijn. Ja. Op 2. In 2. Hij loopt nou nog op hier. Ja. Dat spant er wat op. Ja. Het is hier... Dan hebben we de rest van het veld. Nu nog een plakje de Ale, Harry Hartsma. Ja, dit is een C-klasse, hè? Oh ja. Ja, met 2 dan. Ja, dat has helemaal ja, je hebt de B-klasse. Westenwind. Nog een schakel op te zien. Elke 2 op een halve plakje in de street. 12 trek je in de Ebenezer. Een 14 markt, een koel 15 Frunskip en helemaal achterom Gerrit de Vries. Ja, de just op een gegeven moment dat van nummer 11 naar onder dat alweer kritiek wordt. Maar die man met eraan denken, die met de zin dat ze een goede klasseringen krijgen. Dus met z'n oren hier wat jij ervan bij het houdt. Ja, die hebben al een bultpuntenverzameling in die peerwedstrijden. Ja. Dat gaat heel hut om. Ja, ja. Ik zit wel eens hier in het hoeken zitten van met de klappen vallen. Dan is het moeilijk om daar vooruit te komen. Ja, absoluut. Ja, we zoeken even de situatie nog even om van die onderwindse boei, die zo spectaculair hier. Nou, dan zullen we eens even zien van we dat bij de beelden de eeltje luidt in ieder geval bindt. Ik heb het idee dat dat skip wat je hem hier onder ons jongen, dat hier wat rond te jammer hier. Daarvan de meer profiteert ervan dat Dokkemer hemzelf eigenlijk wat op zijn slot zetten heeft bij de Witte Street. Dan zat het protest van Huisman, zal ik wel eens zien. Ja, hier krijgen we die situatie denk ik dan weer op even over live. Dus de Gala met Dam in ieder geval. Ja. We zijn wel live. Hier is de betrouwbare bron. En de Witte Street. Nou bij de onderwindse broei. Ja, en dat zal daarachter het Zwarte Weerpas lezen. Je had nota zijn minste wedstrijd. Je had een hele bulte pech. Ja. Ja, die is, zoals het nou lijkt, wordt dit zijn outtrekker, voor ons nog. Ja. Man kan morgen even rustig bedenken van hoe ze het verder onderpakken moeten. Iedereen kan even, ik naar het feest van Jon even tot rust komen. En dan naar Ichtenbregen, daar willen we ons eigenlijk oppakken. Nou, dan moet je dat 2 keer op een lemmer. En hier hebben we de Gerrit de Vries. Mooi erachter, de Ebenezer. Ja, die stuurt keurig gewoon. Ligt het zo wel. En het Zwarte Weertje hier links in beeld door start. Dus die zet de onval in. Nou, dat is volgens mij het enige wat ze nog doen kunnen. Het is een hartstikke snel schip, een soort tuur erop. Zo stikt dat. Ik denk dat, ja, hier de Troddewien. Dit is de Gerrit de Vries. Ik zou wel denken, bij de onderwindse boei, Willem Kramer, die kript het gat zat dicht. Dat de Gerrit de Vries denkt van jongens, we zetten hier direct op Troddewien. Ja, maar als hij een beetje mazzel had, komt hij ook net in... Het is wel zo, hè? De Dokkemas binnen start komen, die sluiten nog. Dus de Gerrit de Vries zit. Hier zien we de verwisseling, dat is krom. Nou, ik heb het idee dat Gerrit de Vries direct Troddewien ging. Dat was het haast wel.
Nee, dat is gelijk, ja. Willem Kramer is direct terug in Indië. Nou, bij de witte scheppen, hè? Ja, het zwarte wief zit dik in die slag. Ja, dat moet de ultieme aanvalslag wezen van Johan van As. Ja. En de Eelkie nog steeds achteroor als laatste. Kom een ton straks. Hier is zo'n Blauwhuis en daarachter de Eelkie nog. Ja, eerst komt de koe ik nog. Paul de Koe. Ja, Hoop op Zegen zit er nog tussen inderdaad. En dan Paul de Koe trouwens, mooi protestslagen, zeg ik dan. We zien hier de boppenkant dat in de Vries toch steeds op een heerskop past. Nou, en de vraag is natuurlijk, had Arne Heerschop hier de tonnen oren in. Ja. Dan laat je op kop, hè. Dus dit keer wel eens het beslissende moment wezen in deze wedstrijd. Wil ik het idee hè, dat in de Vries nog een beetje sneller rent. Hè? Dat is, het hingen de vrouwen via de vrouw binnen. Nou. Arne Heerschop kan de tonnen makkelijk onrennen. En dan kan je wel iets minder gong gaan misschien, maar hij pakt je het eerste plakje. Nou. Maar ik wil het zeggen. In de Vries is nou wel een beetje valker. Dat hij maar een knieken in is scoort. Ja. Ja, hij is haast wel binst natuurlijk. Hè? Het is een strijd hier van allemaal in ieder geval als eerste draaien. Ik denk dat het gelijk is, Johan. En dan zo'n Arne, die kan heel kort draaien. Ja. En het de Vries die giet er wat roemer omheen. Ja. Maar die accepteert hier haast zijn lot dat er een op het plakje laat nou. Tja. Hij weer wel een beetje valken. Hij hier misschien ook een beetje roembezielen kent en de proberen dan krijg vat te komen. Hij had nou de mogelijkheid om nou wel weer aan te vallen. En daarmee binnenste te worden bij de benedenwindse ton. Ja, daarom. Maar dat zag ik vond net gebeuren. De Engelsman vond de motor erin. Hup, op volop stoom. Knap je? En dan zullen we hier de Lietse Lies hebben. Die als strijder komt. En daarachter de drie gebroeders van de Gediek. Eger van der Hoef, schipper. Ja, de bezig. Hier is de Lietse Lies. Die heeft een beetje rond en naar achteren. Ik heb het idee dat de afstand tussen hen en de drie gebroeders met meer hetzelfde blauw is. Maar dat hij ten opzichte van die beide oorjongens, dat hij de krek het vorige roetje dichterbij ziet. Ja. En daarachter zit de Grote Geert, hè? We zien fel groene kleur. Ja. Drie gebroeders nou op mijn tonen. Grote Geert van morgen nog twaalf en dan nou tannen wat wat is het vijfde, zesde plakje. Ja. Het is, je zit er dan wel bij, want in de B-klasse werd gewoon ik al pittig zield. Ja, dus wel eens van zat er nou in die B-klasse zield was. Zo wordt het zien weer waarom in de A-klasse zield worden. En daar Walter ik de filosofie hoor dat er natuurlijk nog typisch getraind wordt. Waar is het jongens op het Stetsenmar en Thomas de jongens op de Hegemermar. Ja. En dan is het zwart en wit van de Zuil. Ja, er wordt een hele hoop zilt in het seizoen. Dit komt deze meestal net zomaar omwaaien. Nee, nou dat. Met een soort van. Hier komt de skekelhoorn. Bakmoed naar het boeitje. Op de achtergrond dat witte scootje. Daan van der Meer. Maar de westenwind. Door de wien. Zijn ervaring ja, met de Galemedamme. Nou, hij gaat door de wien, dat ken ik vanzelf. Ja, hij draait hem eronder. En dan heb ik het voordeel van het onderliggende schip. En als ik dan een oorschip hier kom, dat zal de Galemedamme wezen, denk ik. Die ziet ik bij het kopgroepje.
Het is uit de street die hier op stil wordt Dan aankomt. is die wat naar voren burken. Ja, en die zullen er hiervoor gooien. Ja, maar wel het, krap. had ik het zo, nou, had ik het zo, nou, ik ken het makkelijk, maar ik zou het zeggen die hè. De beste wind rijdt dan een peker goed, juist wel? Ja. Hij luidt vol. Hij luidt vol, ja. Je hebt een mooi kruisrakje zield. Ja, en Je had je drijfjouw plakken pakt. Ja, wat zwarte wieven die zit daarachter en die draait nou die kind dan vrij naar de tonnenzielen. Ja. Nou is, omdat Daan van der Meer wat heger ziet, die pakt voor de binnenbocht nou. Dus ja, nou is het straks die tinkt alweer een route iets voor. Hoe kom ik haast nu bij de volgende boei? Ja. Dat ik dan meer rugneisen ken. Ja, het is heel belangrijk hè. Ja, dat het juist ik dat het dan niet uit is. Nou heeft er een vrouw misschien wordt uit de street bij de Wiendel wat beter duw was hem. Maar Daan van der Meer die verdedigt nou dat plakje om haast een bind bij de boei te komen. Ja, want dan kun je natuurlijk volop beter in het kruisrak positioneren. Dan komt het heuger uit en dan kan er zijn voorsprong op de street nog verder uitbouwen. Ja, maar die heeft een mooi kruisrakje zield. Hier komt de Bas Krom voor de verwisseling. En Dokkum, die ben achter Gerrit de Vries op start kwam, die bak wat slag in bij de onderwinterton. En dan zie ik dat Gerrit de Vries erachter leidt. Dus dan gaat ze ook een plakje naar voren helpen. Nou Dokkum en daarachter gewoon de Gerrit de Vries. En zullen we hier nou de eeltje aankomen, hoe stuurboord? Ja, dat zult de eeltje zijn. Ja. En dan is het wel nieuwsgierig hoe die haasten... Maar de eeltje had ook diezelfde kant van ja, de ja. Dat is een mooi blauw huis. Die ervan profiteerd had. Zo'n blauw huis had nog gelezen van de vuile wien van de Gerrit de Vries. Paul de Koers zit wat heger. Dus je kan opstomen naar het ton. Het is juist dat er een blauw huis helemaal geen gang zit. Maar ja. Stuurboot, bakboot. Ja, en dan gaat dus blauw huis hoe stag wilst de eeltje hoe stuurboot zielt. Dat is wel de omgekeerde wereld wat mij betreft. De situatie. Ja, nu komt blauw huis in de knoei, maar Mark de Koe. En de eeltje die gaat wel heel betiert op stag. Kijk, maar die zou wel een oud wezen voor... Ik ben bang dat het mis is. Ja, ze hebben het onderhakken. Dus dan ben je te betiert op stag. Kunnen we haast wel concluderen. Ja. Maar ja, Paul de Koe is er ook al weg, hè? Hij zou het toch hebben, met maar even op Paul de Koe denken. Ja, wel een gekke manoeuvre, want dat hier ik ooskend. Ik achter elke eeltje en vrij draaien, maar hebben net verkozen dus. Nog een hele gewaagde actie om zat bij de tonnen. Safir in de wedstrijd en dan nog hoe stuur wordt op die tonnen aan te komen. Heb je het idee dat er aan zijn finest wordt, Johan? Ja, dat denk ik. Het was Schotten. Het was Schotten, inderdaad. En dat zou wel eens betekenen kennen dat we opgaan naar de finish. Nou zat Jokman ik al zijn hier. Er is kans dat het waar straks wat minder wordt. Ja. Dat er wat buien van de raceland komen. Maar de eeltje Siltro loten erin. Die had op het tonnen zitten. Ja. Dat was de vierde. Maar de umpire had er ook niks voor zijn. Nee. Ja, je bent je eigen scheidsrechter met ziel. Ja. Had je horen schippen dit jongen, hè? Nou, ze mij de beeldenbroeken hè, van IFKS TV. Dat is al die tast in, dus had er hier wat van vinden wel trouwens. Maar. Ja. Had er geen protest in zitten. Hier zien we nog een keer. Ik kan het eigenlijk net goed zien, maar in een fractie jeder zeggen we hartstikke dat het... Dan zullen ze even achteruit. Ja. Ken al hier, hè? Dan moeten we maar naar de finish, hè? Nou,
Het lijkt meer raar dat ze hem net rekken, ha? Zie je? Hoppa. Ja, sneu. Ja, keuzes. Aan de andere kant is hij kan nog steeds die straf nemen hè, op dit rak. Ja. Ik zou Afhopen dat er net eentje protesteert, hè? Dan, ja, goed, dat is net helemaal eerlijk. je bent natuurlijk direct protest erop, hè? Dus die jongens, als je hier een protestje aanvallen, dan ben je nog al te laat. Dat mag je niet 4 minuten later dan. Nee. Zodra je iets joggen, ben je direct protest erop. Ja, de Liereman van Jelle Los, die weer aardig op tijd. Want ik zeg al een hele vouw in de tuig. Ja. Die jongens ben ik riekelijk let met oorloeken. Ja. Maar daarachter zit verder het volle, dus daar hoeft het niet benauwd van te wezen. Ja, nu komt de rest van het veld. De westenwind. Tuig goed vol. Zwarte Wief staat erachter zitten. Hier zien we hem maar. Ja, links in beeld de Engelsman, die keert nog Krekko start. Die leidt nou echt eerste. En daarachter de tweede warpen skipper Igne Brega, skipper Enne de Vries. En de Lietse Lies, die leidt wat heuger. En die komt er ook onberoes. Dus de tweede warpen, die moet wel echt het uiterste best om nog een tweede plakje te behouden. Het is zo binnen 40 met de witte zeilen en het groene skip de grote keert. Volgens mij. Dat zou samen kennen. Het is een bijzondere felle groene kleur. Ja. Ja, hier komt al een heerschap. Je bent een onderwietse boei. Musiciën, die skip. Ze hebben een de lievevaart dat ze twee keer diepje buiten. Ja. Dit is weer al je krijgt op slot met een paar moeilijke situaties. Zwarte Wief, maar de ja. klapperende ligt waarvan. Gerrit de Vries. Sorry, Duurt de Street. Ja. Hier Nomentonnen. Ja, de Husman, een protestvlag waar hij daarachter de Galemadam. Deze man die ben nog even geipt en die met nog haast nog een keer. Ik zie ook dat ze op de Ebenhuizer, maar alle macht proberen de gieken. Die varen met de giek in de wind. Just dat? Ja, dat is hartstikke gevaarlijk. Maar... Ja, als de mine verkeerd achterom verlapt, dan... best de helft van een bemanning. Hou op man, levensgevaarlijk. Maar blijkbaar heeft Willem Kramer sterke jongens. Hier komt al een heerschap. En die heeft een lietsvoorsprongje om op de trein het dorp van Ine de Vries. Maar had er geen gekke dingen gebeuren. Ik denk dat Arne ook zijn laatste slag naar de finish zit. Ja. Weer voor een bij de Onderwietse Boei, bij Willem Kramer. Ja, zit toen heel lang bij de tonnen. Ja, Bas Krom profiteert ervan. Ja. Die probeert de boel op slot te zetten. Willem Kramer kan in ieder geval niet draaien. Nou. Deze tonnen werd moeilijk door hun onderhellen. De Brouwer zei dan altijd, hè, er kan wel een briefkaart zonder postzegel tussen. En de Gerrit de Vries. Ja, die trekt er ik wel wat boven. Hè? Dus, ja. Ja, je ziet wat de Engelsman op weg naar de finish. Er komt een beetje meer wien. Ja. En dan komt er wat meer druk in de zeil en wat meer druk op het zwet. Dus ze kunnen heel prima die hechten houden. Nou, dat is juist ik vind dat hij dat de vorige rondje keer, maar hij heeft dan ook een broekreefje ja. om de tuig te vlakken te krijgen. Ja, onderlijk helemaal strak. Ja. Het is me al eerder opvallen dat ze die blok van onderlijk al helemaal op elkaar heen. Dus ik vermoed dat ze dit al eerder heen. Ja. Het is net zoals je bedoelt om het zeil te minderen, maar dat het onderlijk, als hij zo strak zit, dan klappert die broek heel bot. Daar is natuurlijk helemaal gek van. Dus dan rollen ze het onderste stukje even op en nou, 4 keer 0,9. Ja. Daar dromen je van, hè? Ja. Ja, de man begint al even te roffelen. En dan zat niet lang meer durje. Oh, een heerskop. Wint je de inhaalwedstrijd. En dan ben de man binnen.
Juist, hè, ze zijn er hartstikke blij mee. Ja, maar dat wint nooit, hè. Ze hebben er van strijden, man. Ja, En je ja. komt wel op het tweede plakje en de Vries binnen. Fantastisch resultaat. Ja, dat is ik denk aan de man dat ik hartstikke wees mee wijzen zullen. Dus dat zijn er echt een reacties voor Sjen. Ja. En de laatste liefst, tweede plakje. Ja. Je zult er echt blij mee wezen. Nee, van toch wat minder resultaat. Dat is juist, hè, dat het niet vanzelfsprekend is. Je on is natuurlijk een klasse apart. Want we hebben in het vastseizoen hebben dat ik jongen alleen maar ahoy. Maar de wedstrijd niet lang was. Deze man ben er hartstikke wees mee. Is dat zo? Prachtig. Ja, geweldig. Dan hebben we toch zomaar even 2 inhaalwedstrijden gehad van een beetje. Ja. Dan zit iedereen weer op gelijk onder wedstrijden. 4 wedstrijden. Ja. Na 4 dagen zield. Dat is toch ja? Mooi resultaat. Iedereen een reis daar morgen. Bij ik even. Ja. En dan komt nou de Lietse Lies, hè, als strijder. Nou, de Lietse Lies zult bang meteen van Balk. En Balk laat je natuurlijk van de slet en de mar. Nou, prachtig. Ja, prachtig tweede plakje. Maar hoe is het nou? Alleen de nummer 1 maar hier het kanon nou zitten, hè? Nummer 2 en 3 van de net. wedstrijd van de morgen. En deze net, denk ik. Oh. Maar dat weet ik het zeker. Nee, dat is ik wel zo. Ja, dit is natuurlijk de wedstrijd van de Hielpen. Ja. Van de Hielpencommissie. Ja. Zo derde nummer 4. Het gedikste scootje, de 3 gebroeders, één van der Hoeg. Nou jongens, hebben we mooi stabiel zield. Ja, en dit is een van de betere resultaten van de week. Ja. Die zal in hun nopjes wezen. Nou, maar zo krijg je eigenlijk iets is, hè. Als je in de C-klasse voor de prijzen meedoen. Dan vond dat dit is, als je dat ik vet en dadelijks zie de man. Gematigd enthousiast. Ja, maar wel enthousiast. Ja, wel enthousiast. Ja. Maar ik bedoel, dat vond het is dat je dan niet direct in de B-klasse voor de prijzen meedoen. Nee, zeker niet. niet. Bij Arne Heerskop wel ook het geval. Maar had natuurlijk met de sterke Jerkeks-jongen, hè? Van C naar B naar A. Ja, het kan wel, maar dan moet alles wel klappen. En, maar Jelle Talsma, hij weer ja, van de meisje die had dat een keer die met de jonge Jan. Ja. Die hier in 2010 in die buurt wat. Ja, klopt. C-kampioen, B-kampioen, A-kampioen. Nou, en Jelle had toen de Lietse klasse nog maar even mooi gepakt. Ja. Met Pieter Jelle is alles kampioen geweest weer. Twakke, hè? Van Pieter ja, Twakke zelfs, ja. Dan kun je het een keer nummer 5 in de B-klasse, de inhaalwedstrijd. Nou ja, broer Aan die had dat nog elke dag saus gooit. Maar dat vond natuurlijk dit is, dat je elke dag saus gooit. Nee, maar ze doen het natuurlijk heel goed. En dobbelstingen, dat is toch wat gelok was dorst. En dit is geen ja, nee, dat is niks aan. Dit is bemanning en het materiaal goed in orde hebben. En een prachtig casco. Ja. Zoals je weet, de snelste schepen binnen op de piep bouwt. Wiel zat er natuurlijk dat je toch de laatste jaar niks over dat de boeten verlaat schip met het hartstikke goed door. Wie krijg hier? Ik denk dit is de Schevel. Ja, Jelle Los. Het langste schip van de vloot. 20 meter en 62 centimeter. Alle zwerven, nee, Wil van der Linger had er vroeger nog mijn veen. Toen hier even mij een pelikaan in zuil. Alle zwerver had letterlijk het schip kocht. En die zielden mij, zie jongens, mij, waar die ik al wat ondervinding natuurlijk op doen. Toen die letter op de Lemster voer bij de SGS. Ja. Toen had Eusen een schofke mijn veen. Hier die de Grutte Beer. En nu vaart Jelle Los. Ik weet dat er tussen toch nog een oornier bij VN heeft. Lolle schakel ik nog. Daarom heet er de Ieren, ja, hè? Dat is, ik zag de Ieren. Ja. Prachtig beeld van de VN. Zwarte Wievier die zielt maar een dikke broes de kap op bak wordt naar de tonnen. En de westenwind daaronder en achter. Dus het wordt een zonde plakje voor de scootje uit de 10. Dan heb ik het idee dat ze toch weer een paar plakjes ophellen, hè? Ja. Want ik heb hier het idee dat ze meer naar achteren lagen in het vorige rond zien. Ja, dat is wel mooi. Dan dat jij het net zo vol
Maar dan hebben ze wel herstellend vermogen. En dat vind ik altijd wel heel belangrijk in deze sport. Ja. Nou, je komt aan van de meerbind, maar de westenwind. Precies goed inschatten wat voor slag die nou naar de ton het van moest. En die krijg je hier dan. Uit de street. Dit is de street, ja. Gerrit Husman. En dan zult er achter de Galamberdam, maar die flapt hem om een tonnen heen. Dus dan eindigt hij als ziende. We hebben een fluitje, maar dat betekent niks zoals dan technische controle. Ja. En dat zien we dat het schip voldoet aan de omschrijving scheepsuitrusten. Het is ook zo, hè, als er echt wat mis is van de Empire, dan gaat hij toch met het fluitje. Als er gewoon één keer fluiten worden, controle. Ja, dan moeten ze zich even melden bij de technische commissie en dan zullen ze alles even naar. En zo komt iedereen een keer om de beurt met dit kampioenschap. Als krom... dat denk ik dat dit pas krom is. Ja. Het Indikster scootje. Ja. Dus dat hij zijn bedrijf nou in Walsijn heeft, vlakbij het kruispunt van de vaarwegen. Ja, we hadden vanmorgen even lang te wachten, want volgens mij weer er wat verwarring over wanneer dat te brengen je hem zo. We krijgen nog even een situatie hier. Ja. Die peer, die beide litten elkaar net los. Wat doet hij nou? Hij gaat er achterdel. Hij gaat wel achterdel, ja. Maar ja, ik ken Gerrit de Vries, met 9 del ja nog. Ja, maar Gerrit heeft voorrang en die pakte het. Ja. Hij had nog lang Willem het lang twijfelen. Dat dacht ik. Ik denk van nou. Ja. En wat Gerrit misschien ook niet in had, dat hij het gat naar die onderste tonnen dichtzielt heeft. Dat lijkt me logisch. Ja, officieel mag dat niet. Maar ja, het is lastig om dat te bewijzen dat iedereen dat hier heeft. En als er geen gat is, dan... in dit geval mij dat wel nevens mij, dan was hij juist net beneden de juiste koers sturen. En de juiste koers is om die ton heen. Dus ik denk dat het in dit geval wel door de beugel kan. Ja. Maar dat het gat dichtzield wordt, dan kan je er net tussen draaien. Nee. Hij is de drok op het tredje en een plakje. Dus weer nog even aan het solliciteren naar het toofde plakje. Ja. Die is net slagen. Dan gaan we weer achter. Dat zal naar de Eeltje wezen op het fietsje. Ja. Nog een paar plakjes ophellen. Ja, ze hebben Scott Lastlijn. Protest wordt wel terugzetten vanuit de street. Want ik zeg dat het schipje nou mooi de protestslagen hoe de finish komt is. Dat kennen we trouwens ook in beeld zien bij de uitslag. Ja. Houden we even in de gaten hoe dat ouder is. En dan hebben we dat mooi. En hier krijgen we nog een fotofinish. De Blauwhusters liggen iets voorlijker. En die zal ik wat jadder bij de streep wijzen, omdat het onderste tonse er iets gunstiger in loopt. En dan schot op schot met Paul de Koe, of Mark de Koe. En dan gaan we ze alle 16 van de B-klasse. De inhaalwedstrijd bij de inhaalwedstrijd van Hielpen. Ja, dit weer de inhaal. Hier trouwens ik nog 2 protesten, zag ik. Ja. Dat kan wij correct in het zien, omdat de man de protestslagen er een bakboord in hebben. Nee, een stuurboord, hè, hier. Paul heeft een volle stuurboord. Ja, als zo'n bakboord had, dan had het geen zin. Dat was beter regen naar mij, dus just dat beter. Maar in ieder geval, de man ben ik beide mooie protestslagen oer de streek komen. En dan zien we dat het wetter langzamerhand leegbeert wordt. Nou, meesken. Hij goed naar SVM voor de meesken die het is. Ik geniet er nog even van Sletterman. Ja. Rent langzaam leeg. Ondertussen binnen de Wolp is CS binnenkomen. En dan kan we in ieder geval melden dat de 3 haringen de eerste verder is. De eenvoud tweede en de vrije vogel derde. Die doet goede zaken.
Nou, dan hebben we een lange dag aan, Een hele mooie dag, mooi waar. Ja. En de bui werd Jan Jok, maar toch hier, misschien komen ze nog. Nou, ik zie ze nog niet. Nee, dus... Maar dan kunnen we in ieder geval op tar hier, hè? Ja. Maar dat de Zuidwester alvast bobbedeks kom ik in. Fantastische ziel daar hier, dat zetten we maar. Perfecte omstandigheden, hè? Ja. Ja, dan gaan we eerst even naar de reclame en dan zullen we straks nog even verder. Hebben we iets een bespreking. Om het zo. IFKS TV wordt mij mogelijk maken door hoofdsponsor Dauma Staal en Fischer Edelstaal en door ondersteunende partners en sponsoren. Plannen om buiten in te richten? Kom naar Hego Buiten, de buiteninrichters. De mooiste materialen, het beste advies en de juiste vakman. Hego Buiten, de buiteninrichters in Hommerts. Wij maken buiten mooi. Een superjacht dat de wereld rondvaart begint niet op zee, maar hier in het hart van Friesland bij Talsma Shipyards bouwen we de basis met staal, toewijding en vakmanschap. Van luxe op de Middellandse Zee tot werkschepen die waken over ons water. Achter ieder schip staan mensen met Friese nuchterheid en een hart voor het vak. Talsma Shipyards. We are shipbuilders. Grutsk. Wij zijn trots op ieder project. En het gaat ons niet alleen maar om het eindresultaat, maar ook de weg ernaartoe. Immers, om een droom tot leven te laten komen, moet je het zelf aanpakken. Op je eigen manier. Bij Kooi wachten we niet af. We willen de kartrekker zijn, ook in duurzaamheid. Want beveiligen is meer dan opletten. Het is verantwoordelijkheid nemen. Voor mensen, voor morgen. Het Kooistadion deed het voor. En voor iedereen die volgt, is de lat hoger gelegd. Kooi. Rest assured for a secure and sustainable future. In de haven van Harlingen, waar zwaar werk de routine is. Al 20 jaar staat KTF klaar voor hijswerk en transport dat niet vanzelf gaat. Van bruggen tot windmolens. Van scheepskasco's tot superjachten. Kranen tot 500 ton. Speciaal transport door heel Europa. KTF Harlingen, waar kracht en vakmanschap samenkomen. Bouwen! Ja, dat. Bouwen. Wij bouwen. Zo bouwen wij woningen, kantoren, bruggen, fabrieken en scholen. We onderhouden en verbouwen. We restaureren en renoveren. En dat allemaal op een duurzame manier. Kortom, we geven letterlijk onderdak aan alle facetten van de bouw. Wij zijn Friso Bouwgroep. Slaapschepen groeit. En daarom zijn we op zoek naar nieuwe collega's die met ons mee willen bouwen aan bijzondere projecten op en rond het water. Binnen onze organisatie hebben we verschillende vacatures. Van techniek en projectmanagement tot financiën en planning. Ben jij op zoek naar een nieuwe uitdaging waarin je jezelf kan ontwikkelen? Solliciteer en groei met ons mee. IFKS TV wordt mij mogelijk maken door hoofdsponsor Dauma Staal en Fischer Edelstaal en door ondersteunende partners en sponsoren.
Scootje de Engelsman wint Juwet de inhaalwedstrijd op sleet. Mooi skipper Arne Heerskop. Ja, ik had haast het idee dat ik op repeat steen. Ik ben heel benieuwd hoe ze tussen week verder nog doen. En in de C-klasse wint Thomas de Boer met zijn bemanning op het scootje de 3 Haringen. We hebben de wedstrijden nauwlettend in de gaten houden. Maar we beginnen eerst even waarom naar die grote A-klasse. Want wat gebeurde daar correct? De vrouw Jantje die ging als eerste oer de finish, maar die waard net afsketten. Ja, Sjoerd en Jens hebben die wedstrijd commentaar doen. En intussen is bekend waarom de vrouw Jantje net afsketten werd. Ja, wij hebben eerst de tocht, er gebeurde niks. En we zijn natuurlijk starten onder de zwarte vlag. Dus wij tochten eerst, misschien eerder dan te betierd werd. Toen hebben we beelden weer omzien. Nou ja, toen concludeerden we al voorzichtig van ja, dat kennen eigenlijk haast net. Vanuit de beelden zien. En toen later kregen we te jaren dat ze een DSQ kregen, dus een disqualificatie, omdat ze net hun bemanningslijst op die het onleverd. Of helemaal net, dat weten we net. Maar in de wedstrijdbepalingen had ook 1 punt staat, dat is minimaal een uur van tevoren een lijst met strooien aan met alle bemanningsleden. Ja, en blijkbaar hebben ze daar net onvoldiend. En er stiet bij dat ze dan futtendadelijk disqualificeerd wist. Gerrit de Vries had het ook al hand van de week. Daar ben ze gewoon heel streng op. Dat binnen hele dure punten. Binnen hele dure punten, ja. Ja, zeker. Want ze hebben het net in de gaten gewoon tinksten. Want ze beginnen wel gewoon een zielgang als dat een uur van tevoren inlevering maakt. En hoe wist het? Ja, dan kun je het eigenlijk goed thuis blijven, of net? Ja, ik weet het net. Ik heb 2 jaar op bestriebesiel, dus ik ben wel bekend met deze regel. En daar hier wij gewoon iemand aan boord, die regelen dat altijd. Dus die regelen elke dag naam dat op zich, om dat even op te sturen. Even inventariseren wie gaat er goed mee, wie gaat er net mee en dat opsturen. En ik neem aan dat ze dat bij de vrouwen Jantje ik wil durven, want de oren 3 dagen is het echt goed gang. Dus waar het mis is gewoon geen idee. Nee. En er is geen discussie onmogelijk, hè? Nee, als dat net is onlevend, dan is het net onlevend. Nee. Dat kan je net op een of andere manier aanvechten. Nee, DSQ, dat betekent dat je heel wat punten onder de broek hast. En dan wil ik toch wel even naar het klassementje van de Grutte A. Want dat verhoort denk ik wel wat in het klassement. Ja, zeker. We eerst... wij ze eigenlijk gat in kennen slaan, Joert. Omdat de concurrentie, behalve de Grutte Pier dan, maar de sterke Jerke die ziet op 10, Joert. En de Grutte Pier die ziet op 12 dan, maar goed, die is er dan sowieso achterhand. Dan is ze stabiel, maar als mensenwedstrijd de size, ja, hier is echt hele goede zaken in. En nu komt er een disqualificatie bij. En dat betekent ook dat van nou alle wedstrijden die ze zielen, die zullen ze mij tellen moeten. Want een minder resultaat als een disqualificatie is er net. Nee. Jens, we binnen Juwet op die fjouwer. Er mag nog geen wedstrijd uitlutsen worden. Dat mag toontje pas. Ja. Na een 5e wedstrijd. Kisto dan even maar eens meenemen wat er nou in de top 3 staan in de Grutte A. Ja, dan doe ik het even nu in Holle. Nou, we gaan ervoor en hoe is dan de Grutte Pier, en dat is wel wat Sjoerd Krek zei. Het contrast is natuurlijk best groot. De ST hier na Joert op 3 eentjes en een 6 steen kent. Ja, dat wordt nou 2 eentjes, een 6 en een zandje, of een zegje. Dus daar toch, zonder die outrek, ziet de Grutte Pier op 1. Ziet de sterke Jerken nog op 2. Ziet de Streetbird op 3. Oh, dat er de shirts komt, Joert, weet ik net. Maar die wie een wegviefde, die had 3 5e plakjes nou en een size. Ja. En dat is wel heel sneaky. Jester Mars zit daar vlak achter en de vrouwen Jantje zit nog size, geloof ik. Ja, en Makkem daar nog tussen? Nee, Makkem is ik wat oudzakken, want die had Joert ik weer een mindere ziel. Dus ja, het kroep wordt dicht in elkaar. Alleen de Grutte Pier doet goede zaken. Die had een Jochen als minste. Nou ja, de sterke Jerken wie Joert zien. Dus ja, iedereen gaat bijna een dubbel cijfer mij tellen. En dan is die voor de ST extra zoer. Want als daar nog eens een keer 12 of 10 of tredje wist, ja, dan gaat het hut mij al een DSQ erbij. Ja, dan hebben we nog 3 wedstrijden te gaan. Ja. Dan maak ik dus geen fouten meer maatje. Nee, het wordt, en dan is het wel grappig hoe San Streetbird mij een 6 en 3 4 heel sneaky tussen terug komt. En dan voel je ze dat mij alle 5 keer best te volle. Maar als die haast ik geloof dat Lemmer het skip kijk wel aardig gunt is. Als Lemmer haast wat gunstig voor hun pakt op die wetter en ze kennen nog eens 2 keer een top 3 ervaren. Ja, dat maakt het wel heel interessant. Ja, want we hebben nog heel tijd wedstrijden en dat betekent waarschijnlijk ook dat we op de ene laatste dag nog geen kampioen hebben. Nee, ze had nou lukt het net. Aan de andere kant is het weer heel simpel. Zolang het de Grutte Pier met twaatjes en treitjes verder gaat en die kan naast een Jochen Oud trekken, dan doet die het ik weer heel goed. Dus. Ja. En die eerste maar wie wordt weer goed. Dus die had ik wat goed in en die komt weer mooi bovenin. Dus ja, volgens mij is het super spannend en interessant. Ja.
Ja, je hebt de commentaar van Joen. Wat voel nog meer op in die Grutte A-klasse? Ik moet even naar de start weer denken. Jim de Koopmans, die hier vanzelfs een start. Ja, Sjoerd, misschien kun je er wat meer over vertellen. Want daar kreeg dus ik nog een brugje binnen. Hij ziet dan net in die trijenhoek werd die zwarte vlag voor hield. Ja, nou, dat weten we net, dat we even de oornamen. Dat ze daar net in bin West. En dan toen zei ik een BFD krijgen, een disqualificatie voor een zwarte vlag. Maar er leidt ik nog een indrington. En de lijn tussen de indrington en de startboei, ja, daar moest ik net doorheen. Nou budget dat net automatisch een disqualificatie, want dan moet er protesteerd worden of door een oor of door het wedstrijdcomité. En dat is net bekend of die dat dient. Hè. En wij weten net zeker of hij daar doorheen is zield. Maar dat zou nog een mogelijkheid wezen. Maar ja, oorzetten dat heel knap oplost, want dat zeer net zo mooi uit. Nee. Dan even naar de wedstrijd van Krek, de inhaalwedstrijd van de B-klasse. Gaan we eerst even heen. Ja, hoe wie die start? Nou, eigenlijk best wel verrassend dat we zeggen en het Vries met de Trijdwarm die helemaal onderin ziet. Wat we eigenlijk de hele dag al meerdere keren hebben gezien dat de beste optie was. En die gong op een gegeven moment toen Staroes Stuart voor alles deel en die wie best wel mijn voorsprongje boven. En het wie Arne Heerschop die vanuit een mindere start bovenin de keuze maken om dan maar naar rechts te gaan. Ja, en die kwam toch als tweede bij de bovenboei. Ja. Maar daar achterom zie je het nog wel vrij dichtop, zie je het de Lietse Liesdeel ook. En in het begin ik nog het Zwarte Wief. Maar toen gebeurde er wat. En ze kwamen al je stuurboord en bakboord om, maar stuurboord bleu met trof waren. Er wie nou je protesten, wat wie dit bij de Bobbers de Tonnen? Nou, wat Jens vanmiddag bij het commentaar al zei, hè, als die linkerkant zo voordelig is en iedereen gaat erheen, dan wordt het hoe stuurboord maar skippen die omkomen echt heel druk. En wat we nou zeggen is dat Willem Kramer een gatje voelt, hoe stuurboord, om een bakboord ertussen te draaien. En de verwisseling, ja, die ziet daarboven, dus die koe geen kant uit. En die bezocht er ekkers nog om het gat in te varen. Maar ja, dat wie wel ten koste van Johan van As met Zwarte Wief. En ja, dat is dan heel zoer, want hij heeft wel een rondje draait. Maar ja, daar is Johan van As net beholpen met Zwarte Wief. Nee, daar is Johan van As inderdaad net beholpen. En Jens, letter zeggen wat ik nog weer voorbij kom bij de Eelkje 2. Die gang ik stuurboord. Dezelfde situatie, zowat. En 2 keer bij de bovenboei. Dus die, ja, het bent toch het calculeren van risico's. We hebben het eerder al over gehad. Ja, dan ben je toch te gretig om een plakje te pakken. En uiteindelijk zoals Bas Krom bij de verwisseling, ja, die giet dan denkbeeldig als het ware mijn bovenboei, maar die sluit gewoon achteraan aan. En dat is, dat is waar we het vanmorgen in de voek inzielen en op die de keuze maakt. En als je het net vertrouwen en je dan komen dat het misgaat, ja, dan moet je gewoon accepteren dat je achter alles langs bent. Want je bent zelf in die situatie gekomen dat je eruit komt. Ja. Nou, dan moet je hem zelf weer oplossen. Waarom gebeurt dat dan, nou ja, zoals Joert, toch minder vaak? Ja, dat is ik denk mij, omdat het een beetje harder waait, zeker op het laatste deel, vanmorgen voelde dat best wel mij. De verschillen worden natuurlijk wat lietser in snelheid en je moet wat sneller schakelen in al je keuzes. Ja, en als die dat beter onder controle heeft dan de oren, dan kom je wel eens in situaties dat het net helemaal positief uitpakt. Nee. Ja. Dan even verder, want de treinen, de warpen, die varen dus voorop. Maar op een gegeven moment hier aan het toch weer een slag te pakken dat hij voorbij ging. Ja, het kost heel mooi zijn dat de Engelsman de zuinige lijn zielde. De trein warpen zielde hem eigenlijk continu de tonnen wat de 4 trog. Kwam daar toch wel op snelheid en wat heger uit. Maar Arne kon hem elke keer best wel mooi in die tussenlijn del is. Nou ja, dan ga je gewoon per rak ziel je meters minder. En de gang in het schip hebben ze wel. Dus dan op een gegeven moment kom je ergens wel een keer bij elkaar uit. En dan doen we het in het ene lijst aan de winste rak en de boppenboei heel mooi. Leidt hem weer onder de koer, de krijgt de tonnen hel je. En als binnenkant boei futten dadelijk gijpen. En dan is je eigen vrije wien van de wien. Ja. Nou ja, dan hebben ze dat heel knap dier. Dat is mooi. We hebben binnen aan het eind van de dag, we hebben 6 wedstrijden jongen, 6 wedstrijden binnen de Zielt. Wat wie het mooiste moment voor de dag voor die? Ja, lastig, wel. Want ik vanmorgen om jou wachten opstapt en dan zit je alles lekker te patiënt. Maar het is gewoon echt heel leuk om te zien hoe alles geregeld is, georganiseerd is. Met die baan, het gaat naadloos in elkaar roer. Dan is dan boord hier een puzzel wie wat doet. En dat gaat ik alle keer, ja, wat mij betreft het hele collectief samen. Dat is gewoon een punt van zijn dag. Dat denk ik, het wordt alle keer maar weer georganiseerd. Morgen heeft iedereen een rustdag. Dat is gecreëerd om deze wedstrijd er nog achteraan te doen. Dus het, wat mij betreft een pluim voor de hele organisatie. Voor de hele organisatie. En voor jou, Sjoerd, is toch een moment dat je denkt, van, dit vond ik wel een hele mooie wedstrijd element, Sjoerd? Nou, als ik dan
ding bedenken moet, dan is dat denk ik hoe de Grutte Pier gewoon de wedstrijd zielt het. Weet je, er in het commentaar lopen dat ze heel bewust in uw zegen net te risicovol dat eerste kruisrak in gang. En toen eigenlijk bij een bepalend moment bij de Boppers te tonnen, toch goede positionering, eigenlijk toen al naar tweede plak zielde. Ja, dat zijn wel de manieren om in zulke wedstrijden eenvoudig naar voren te zielen. Ja. Dus dat zeggen wel heel gecontroleerd en berekend uit. Een pluim en plomke voor de Grutte Pier dus van Dij. Tegen dank voor je bijdrage, Joet. Morgen dus lekker vrij. Joe nog even de feesttent in? Nee, dat doen we net. Dat doe je hem net. Nee, dat doen ze net. Ja, nou, misschien thuis wel. Of als het een bord is, lekker naar de feesttent. Morgen is het uitsliepen. Dus geniet van die mooie vrije dag. En als je weer hem, dan is je wel. En dan? IFKS TV wordt mij mogelijk maken door hoofdsponsor Dauma Staal en Fischer Edelstaal en door ondersteunende partners en sponsoren.